Goedemorgen en welkom bij de jaarlijkse Hienstekeuring. Het wereldkampioenschap van de mooiste Hiensten zit ik dan altijd nou. Maar dat is het eigenlijk een beetje. De mooiste Friese Hienst die er is. Die wordt aan het eind van de dijk kiezen. En dat doen we met 49 Hiensten dit jaar. En die 49 meidje uit wat uiteindelijk de beste is aan het eind van de dag. Die verschilt vanzelf uit de verschillende rubrieken. Daar zullen we hem aast nu bij praten. Dat binnen de oudere Hiensten en de jongere Hiensten. We eindigen met finale rondes en uiteindelijk eindigen we met een algemeen kampioen en een reservekampioen. Nou, dat komt al even bij. Tussendoor nog al je filmpjes, prijsuitrekkingen. Dat zullen we hier nog net mee vermoeien. Allereerst denk ik dat we maar eens even zien bij mijn collega Johanna Brinkman, want die praat even met de nieuwe voorzitter van het Fries Hiensten Stamboek, Tineke Skokker. Goedemorgen, Tineke Skokker. Morgen. Het is voor jou de eerste Hienstekeuring als voorzitter van het stamboek. Hoe is dat? Bijzonder. Ja, echt een fantastische ervaring. En het is, ik heb wel een hele verantwoordelijkheid. Maar ik weet net, want we hebben mijnwerkers, dat verneemt het hier ook wel. Alles rent als een tierenlier. En die had het goed in de macht en daar ben ik vreselijk wies bij. Het is Dos Oors, want Liekels en Iervelien is het net in het WTC in Ljout. Zonder publiek, mooi coronamaatregels. Is dat een te-backzetter? Jazeker, maar het wichtigste vind ik dat we een hienstekeuring hebben. En dat we een hienstekeuring horen kennen. Want dan was er net aan denken, dat helemaal net terug in zo. Maar natuurlijk, dit is fantastisch. Maar het WTC, maar al die duizenden mensen die het bijna het dak erop blazen in hun enthousiasme, dat is vanzelfs, daar kan niks in op. Het kan net zo wezen dat het net terug kan. Nee. Nou is het zo, er is een roezig tijd binnen het stamboek. En Joost heeft nou mooi 3 oren vrouwen onder het roer. Hoe bevalt dat? Ja, prima. Ja, ik zei wel eens, vrouwen onderling, dat weten wij vanzelf. Vrouwen onderling kan nog wel eens wat verleinig wezen. Maar als vrouwen onderling het goed vinden kennen, ja, dan is er niks sterker dan een groep vrouwen. Maar dit weer eigenlijk tafel. Het is gewoon sarom dat het vrouwen binnen. En de Ljouwte krant, Elisabeth Vogelsang, die bellen op. En daar realiseert ze dat eigenlijk pas. Nou, toen kwam die mooie prent in de Ljouwte, maar de vrouwen op een wijn. En vreselijk leuk. Maar het is gewoon saron. En dan zei ze, van maatje er wat van. Je bent al goed op een Corine spelen? Ja, eigenlijk, dat is verbazingwekkend. Want Marijke, die werkt natuurlijk al langer bij het stamboek. En denk ik. Maar een Greetje, die is er nog maar correct bij. Maar dat is correct al kerstboek al heel lang. En het rent heel soepel. Ja. Dat is goed om te zien. Ja, absoluut. Wat verwacht je van Joert? Nou, een nog mooiere dag, het ken ons net, als wij al hoorn hebben. We hadden 2 mooie dagen hoorn. Dit is uiteindelijk natuurlijk, de jonge Hiensten ben ik de toppers. Maar dit ben natuurlijk de toppers die het al bewezen hebben. En de topdag van de Hienstekeuring. Dus ik verwacht je echt een fantastische dag. En wens je zelfs het meeste naar uit? Eigenlijk alles. Ik wil een beetje de filmpjes, de dingen die tussen gebeuren. Want dan bij mensen, de worden mensen huldigen. En dat is altijd heel leuk om te doen. Dank heel wel. enthousiaste mensen. En geniet van de dag. Ja, jij ik. Dank u wel. Ja, Tineke Skokker, de nieuwe voorzitter van het Fries Hiensten Stamboek. Ze zei het al, ze is nog aan het roer met 4 vrouwen, de directeur en de oren bij de directieleden binnen ik. Vrouwen Marijke Akkerman vanzelf als directeur. Dat is wel heel nieuwsgierig. Zij zei het al van vanzelf zonder publiek dat bloot vervelend. Maar wij hopen er toch een hele mooie show van te maken. Met prachtig mooie hinders en omlijst met muziek en goed commentaar. En dat commentaar in de bak komt van Bert de Ruiter. En jonker mij zit mijn collega Henk Dijkstra, enthousiast hienstenliefhebber en deskundige. Al hier een jonker mij Henk, ik welkom. Dank u wel, Gerrit. We zullen zien of we er zonder kleerscoren beleven kennen. Precies, nou dan kunnen wij overgaan naar de allereerste rubriek en dat zijn de Hiensten van rond mij 12 hier en die zullen nou eerst in de bak verschijnen. Dus ik jou, wat dat betreft, ik in de bak, het wordt dan beter uit en wij zullen dat verder van commentaar voorzien. Dankjewel Gerrit de Boer, dankjewel Henk Dijkstra. Veel succes vandaag. Mensen, hartelijk welkom op deze online Hienstekeuring van het KFPS.
Hier in Manege Gaasland in Harig gaan we er met z'n allen een geweldige dag van maken. Wel, wens alle inzenders heel veel succes toe. De jury veel wijsheid. En ik zou zeggen, laten we maar beginnen met de eerste rubriek. De eerste hengst mag binnen. Ja, en de eerste hengst, dat als het goed is dat Gerben Fjouwer zo'n Njogenheikje steen Henk. Nou, De zullen ze even zien dat dat klappert. nou, ik denk het net, want ik zou graag Okkema. Ja, dat is dus net, dat zal Johannes wezen. Ja, Johannes Fjouwer, 8 Fjouwer. klopt het. De kampioen oudere hingsten van Verlien hier. De reservekampioen ik, hè? Ja, Kampioen van de hengstkeuring 2015. Kampioen oude hengsten 2020. En kampioen oude hengsten en reserve. Algemeen kampioen op de hengstenkeuring vorig jaar. 11 jaar inmiddels gefokt bij de heer Bakker in Detrum. Eigenaren JJH en JPW Boot. En de familie Age Okkema. Zoon van Jalle 454. Een sterkreferente prestatiemerrie van Oeke 266. Dan de sterkreferente merrie van de Fokke 217. Komt uit stam 15. Werd 8 jaar geleden goedgekeurd. Z2 dressuur met winstpunten. Men en ZZ met winstpunten. Ook in de limietklasse winstpunten. Hij werd destijds als eerste zoon van Jalle 454 goedgekeurd op basis van zijn fraaie rastypisch exterieur. Ook wist hij in de verrichting onderzoek in alle 3 de disciplines boven de 80 punten te scoren. De hoogste score haalde hij in de tuigproef. Viel op door zijn fraaie front en houding. Johannes werd in 2019 goedgekeurd op basis van zijn eerste jaargang nakomelingen. Die imponeerde al als vierde met maar liefst 33 eerste premies en later in de rubrieken Entes en Twenters. Inmiddels zijn 9 dochters voorzien van het kroonpredicaat. 9 nakomelingen verdienden triple A-score. 3 jaar geleden werd zijn eerste zoon goedgekeurd, Auwert 514. Het jaar daarop volgde Fouke 520. 3 zonen zijn aangewezen voor de voorrijdagen dit jaar. Gestationeerd bij stal de Mersken Sieriswoude. Hier is Johannes 484. Ja, Henk het hinder wat hem wel degelijk Deze hier maken eerste had in rubriek wordt Oranje. aangeboden door Friso Zadels en 2 ja. span. En hier stiet het in de vakkerij fantastisch doet. Had een heel hoog percentage. En is nog altijd in een optimale conditie. Straalt dit een hele protte jeugd nog uit. En beweegt hier heel makkelijk ondergaan met Marijn Zwart die hem voorbrengt. Mooi in cadans. Mooi in balans ik. Mooi royaal bewegend, zowel voor Ja, kijk eens, dan is het een meteen soort al actie genieten bij de presentatie en van een de sterke eerste. Niemand met dat ondertredende achterhand. Je Stiet er super voor. 484. Muziek. Pieter Veen doet zijn uiterste best om de talenten en de klasse van Johannes optimaal onder de jury zijn te leiden. We zijn dat er in staat bij zichzelf om in de ring van de dag ja, zien succes van Verlien hier. Kampioen oudere hingsten en reservekampioen algemeen. Begin van deze dag. Omdat we te verheljen. Ja, zo beginnen we dus met een kampioen. In de huiskamer. Dan mag je de toon eigenlijk al zetten. Zo zit ik in. Dat mag allemaal vandaag hoor u toch niet. Krijgen we nou een jouwe in de ring? Binnen is Jouwe 485. Sport triple A, 11 jaar. Fokker RH Veenstra, Surhuizum. Eigenaar familie Van Dorn, familie Salari. Zoon van Pier 448 uit de kroon sportmerrie van Volken 353. Dan sterpreferente merrie van Leffer 306, komt uit stam 223. 8 jaar geleden goedgekeurd, ZZ zwaar, dressuur met winstpunt. Jouwe is de eerste goedgekeurde zoon van Pier. Hij dankte zo'n goedkeuring met name door zijn uitstekende resultaten in het centraal onderzoek. Alle 3 de disciplines blonk de hengst uit door zijn uitstekende gebruik van het achterbeen. Imponeerde in het tuig, waarin een score werd behaald van 87,5 punt. Jouwe werd in 2019 op basis van zijn eerste jaargang 3-jarige goedgekeurd op basis van afstamming. Hierin onderscheidde de hengst zich als een van de hoogste exterieurverervers van het KFPS.
Zowel qua rastype als bouw. Het leverde hem 5 kroondochters en 3 met een triple A-score op. En uit zijn eerste jaargang werden bovendien al 2 zonen goedgekeurd. Arend 515 en Boet 516. Gestationeerd bij de Nieuwe Heuvel in Lunteren, de hengste Jouwe 485. Ja, en hinder wat hij plezier is heel erg goed in teug in Henk. Hè? En dat, Friso Zadels. Met name in de dressuur. In de tuigsport hebben ach, sorry, ja, dat zeg ik verkeerd. Ja, in de dressuur, hè. Ja. Kenmerken zich door veel schoudervrijheid, ruimte bij het kussenkanaal en zijn qua pasvorm geschikt voor alle soorten paarden. Wel een heel mooi rastypische hingst. Het straalt er aan alle kanten van af. En een zeer comfortabele zit. Rastypisch is toch vooral het hier, de stut. Ja, de maan. De zakken, de manen. Ja. Ja. Tot en met Grand Prix. Friso Zadels heeft een passervice aan huis. En zijn dus beschikbaar bij... En ja, hij is het Hier is Jouwe 4. een hechter van Ian Treij en Sander. Dat is wel enorm. Dat is heug, dat is grut. Maar het haast Ja, een lederbroek Ja. om erop te stappen. Maar ja zulke heuge hingsten, dat ben wel de heegsten ongeveer. ja, ik persoonlijk vind ik dat we erom denken moeten dat we nou net nog groter beginnen te vakken. Want dat gaat ten koste van het mooie totaalbeeld in mijn beleving. Maar dit is nog een schoolvoorbeeld van een hele mooie rastypische hingst. De vakkerij van René Veenstra in Surhuizen. Die natuurlijk nou ik dus zit te genieten van zijn vakproduct. Want dat is toch bij elke vakker, ja, een stribbet. Een modelmerrievakker, een stamboekhingstvakker. Dat is eigenlijk het summum in de vakkerij. En als je dat aan slag hebt, nou ja, dan ben je hoe griezelig grutskop. Laten we even zien hoe het er hem zit. Ja. Maak het daar in de hoeken even een lietsfoutje. Ja, rent mooi, netjes, net spectaculair. Dat je zegt van hé, daar raakt het volk voor dadelijk van op de banken. Maar het is een hele acceptabele presentatie van een hele mooie hingst in het exterieur. Ik vind het echt een plaatsje om naar te zien. Als de meneer nou vlak bij u staan, Sjost. Had hij nou Aron hier niet net de potten brekken kennen, hè? Nee. Volgend jaar dan zijn we natuurlijk allemaal weer bij daar in Ljouwert in Leeuwarden. Mengte 490, sportpredicaat. Mijnte 10 fjouwer jaar 0. Fokt door JMB Cent in Netterden. Eigenaar A. Thomassen in Lunteren. Meint is een zoon van Beert 411 en een stamboekpreferente merrie van Anton 343. En dan een sterpreferente merrie van Jalmer 297. Hengst komt uit stam 15. 7 jaar geleden goedgekeurd. Z2 dressuur met winstpunten. Deze opvallend correct gebouwde hengst toonde zich in het verrichtingonderzoek een echte allrounder. Met in alle 3 de disciplines een score tegen de 80 punten. Hij oversteeg bij dit resultaat van liefst 2 volle broers die eerder in het centraal onderzoek de eindstreep net niet wisten te behalen. Zijn 22-jarige moeder Boukje C, stamboekpreferent, is genomineerd voor de titel Paard van het Jaar. En dat is dan altijd het jaar daarvoor, dus van 2021. En eind van deze middag komt daar een uitslag van. Wie weet, wie weet. Mengte 490 is dit jaar goedgekeurd op afstammelingen. Hij heeft 2 kroonmerries, 5 nakomelingen met een triple A-score. 1 zoon is aangewezen voor de voorrijdagen. Beschikbaar bij de gebroeders van Mane in Ede. De hengst Mengte 490. Mijnte fjouwer 0. Ja, ik actief in de dressuur. Wat Sint-Wurgen natuurlijk een hele protte gebeurt, Henk, hè? Nou, ik heb voor 80%, 90% misschien wel van de Friese hinders die is actief in de dressuursport. In verschillende klassen, verschillende niveaus. Ik hield niet meer ik in de hegere dressuurniveaus. Maar goed, daar kom je erin van de dag. Ik nog wel achter mij de presentatie van de sport elite hingsten. Dit is een hingst die ik op een heel acceptabel niveau acteert. Laten we maar even zien hoe het meint hem hier in Harig hoe het presenteren wil. En Jasper van Maan van het team van Maan uit Ede. Meestal die ik de vakkerij van Friese hingsten en Noordleren waarom invoerd hebben op hun bedrijf en net zonder succes. Meinte.
Klimt er mooi in. Maakt het een mooie presentatie. Sterk van achteren en ik royaal voren. Ja, Uit het schouder. Die achterhand brengt er goed onder. Wat beschut dat krijgt? Nou, dat je genoeg boeging in een spronggewrichten zorgen dat het de hiest eigenlijk met een voldoende oprichting naar, van achteren naar voren beweegt. En met name de achterhand, dat is de motor bij de hindes. Die moet krachtig en sterk wezen om het hinder in staat te stellen om tot dragen te komen. En nou wordt het heel technisch, daar heeft de leek denk ik helemaal niks van. Nou, en het gaat er meer om van dat wat kan je zien. Dat betekent dus dat de achterbenen eigenlijk goed onder het lief komen, maar Ja. dat zou ze. Ja. Jan Hennings, ook KFPS-inspecteur. Meint, nou, we zullen zien wat er aanstaan gebeurt. Popke van der Meulen, dat zijn onze juryleden. De volgende die hier staan is Marcus Fjouwer Njogenien. Ja, die had al hier vaak wel meidien, hè? Ja. Triple A. Kampioen Jong Hengst en reserve algemeen kampioen op de Hengstekeuring 2016. Reserve kampioen Jong Hengst en reserve algemeen kampioen Hengstekeuring 2019. Marcus, nu 10 jaar, gefokt bij de familie Van der Werf in Sondel. Bezit van Hendrik Eppinga, Oude Mirdum. Marcus is een zoon van Maurits 437. En een ster preferente prestatie Merrie van Onne 376. Dan een ster preferente Merrie van Christ 358. Komt uit stam 122. 7 jaar geleden goedgekeurd. Z1 dressuur 8 winstpunten. Menne L met 9 winstpunten. Aangespannen in de nieuwelingencompetitie 20 winstpunten. Hengst kwalificeerde zich via het Centraal Onderzoek. Hier liet deze rastypisch hengst in alle 3 de disciplines een score zien van ruim boven de 80 punten. En Marcus 491 werd 2 jaar geleden op basis van zijn eerste jaargang 3-jarige nakomelingen goedgekeurd. Sterke exterieurvererver, het fraaie rastype en de correcte bouw van zijn nakomelingen. De Marcus nakomelingen worden gekenmerkt door een plezierige, betrouwbare karakter. Hengst heeft inmiddels 2 kroonmerries en 1 triple A-merrie. 2 zonen aangewezen voor de voorrijdagen. Beschikbaar bij Dekselson Gaasterland, Oude Mirdum. Hier is Marcus 491. Marcus Fjouwer Njogenien, nou ja, zoals ik zei, die had een behoorlijke staat van dienst. Ja. Een hele mooie rastypische hingst, een prachtig model. Heel mooi van Bouwik. Hele protte uitstraling. En in de fokkerij ik behoorlijk succesvol. Een mooi sterpercentage van zijn item. En we zullen zien dat Hendrik Eppinga tegeven met zijn broer Jelte Gerrit. Die Marcus hier eigenlijk op zijn thuisbasis, want hij went hier een paar 100 meter Ja, van vlakbij. had hij hier indruk maakt zien kennen. Nou, Ze kan je herinneren. het is ontnota. Die paar momenten dat er echt in balans is er heel indrukwekkend in zijn optreden. Zorg eens even naar die hele royale griepende voorhand. En achter komt hij goed mee. Hendrik het Marcus Joet in topvorm. En we zullen zien dat in deze eerste rubriek. Pieter Veenje, Als u thuis dat ik een vervolg aan ken in die tweede omloop die Marcus nou ten beste jaar zal. Marcus En hij klimt er prachtig in van voren en bloedt toch ik heel mooi in balans. Ik in de wendingen en dat is wel zo bij sommige hengsten. Maar hij maakt het hier een hele beste beurt in deze eerste ronde, in deze leeftijdscategorie. De tweede ronde ik duidelijk wat meer in balans, wat meer in regelmaat. Hè. De eerste ronde die wat skakkeriger. Het wordt lastig kiezen. Nou, ik ben er toch heel erg goed te spreken. Heb ik het al zo Ja, verleden die slag het net, maar ja, hij had natuurlijk wel degelijk een reputatie dat hij mij kent. Dus we zullen zien hoe het dit hier gaat. De volgende is Nije rondes, nije kosten. Zei dat. Volgende is Nane Fjouwer Njogenien. Nou, daar hoeven we eigenlijk niks over te zeggen. Die doet al jaren mij aan mijn titel. Het enige wat er aan het had, dat is die algemene titel. Maakt zijn opwachting. Sport Triple A. Reservekampioen Jong Hengsten op de Hengstekeuring 2016 en 2017 en reserve algemeen kampioen in 2017.
Reservekampioen jonge hengsten en reserve algemeen kampioen 2020. En ook vorig jaar de reservekampioen bij de oudere hengsten. 10 jaar is Nane 492, gefokt bij T. Jongsma, Born Bergum, Germ Arsenbauma, de eigenaar. Naan is een zoon van Wiemer 461. En een stermerrie van Brandes 345. En dan een stermerrie van Tamme 276. Komt uit stam 8. 7 jaar geleden goedgekeurd. Z2 dressuur met winstpunt. Won de Pavel Frieso-bokaal Tuigen in 2016. De KFPS Nieuwelingen competitie in 2018. Was overal winnaar van de KFPS sportcompetitie Tuigen in 2017-2018. En winnaar van de provincie Frieslandprijs in 2019. Nane maakte gedurende het selectietraject zowel qua exterieur als sportaanleg een zeer positieve ontwikkeling door. Vooral ook door zijn voorbeeldige instelling reikte hij tot een zeer hoog puntaantal. Behaalde 88,5 punten als menpaard, 88 punten als startpaard. Was de verrichtingstopper. En ronde 2 jaar geleden op basis van zijn eerste jaargang 3-jarige het nakomelingonderzoek af. In de testen lieten de nakomelingen een prima verrichting zien. Ook een prima instelling. 2 kroonmerries, 7 triple-A nakomelingen. En afgelopen jaar heeft hij 2 goedgekeurde zonen. Herre 524 en Gosse 526. 2 zonen aangewezen voor de voorrijdagen. Beschikbaar bij Nexuson Hens, Woude, Aldeborn. Hier is Nane 492. Ja, dat is typisch aan Hinder, Henk. We hebben nou echt het publiek missen. Want we hier dan een trouwe supporterskade. En als Nane in beweging komt, dan jerven we zich altijd een boppel iedereen uit. En als het on hun lijn hier, dan hier natuurlijk al lang kampioen West. Ja, dat moeten we nou toch helaas missen. Maar Nane kan vanzelf ook fantastisch bewegen. Dat jouwt al hier niks. Sjen, had hij dat nou ook Sjen leren kennen? Nou, ik ben heel benieuwd. Je zoent het hem eigenlijk op basis van zijn resultaten in de sport zelf. En ik op zijn vakresultaten ik wel eens gunnen. Maar goed, hij is in elk geval in vorm. Dat is je wel duidelijk te zien. Jalmer de Groot die, had hem mooi in balans. En Germ Eijsen, de eigenaar, is vol enthousiasme erachteraan. Ik nou jaren we toch wel mensen applaudisseren dat er dan met name die gang erin zet en die prachtig mooie voorbeentechniek zien ligt. Zie er nog eens een keer Maar weer. hier uit de hoekenwaai zorgen we hem nou prachtig mooi vertrekken vanuit het achterbeen. Is heel elastisch. En dat blijkt ik wel uit de erelijst die Bert de Ruiter al oplezen had. De resultaten van deze hengst die binnen boven alle twijfel verheven. En dan luidt hier een hele schitterende presentatie zien. Het is eigenlijk een hele brede rubriek. Hè? We hebben Marcus die meest dit op de titel. We hebben Naan die meest op de titel. Johannes zit erin. Jurre zit erin. De kampioen, de algemeen kampioen van Vleendier. Hier moet als een grote naam sneuvelen. Ja, dat klopt. En dat is ik het nadeel van Nissan. We gaan naar Kwaliteitsvolle rubriek op te treden. Hè? Ja. 9-3. Sport dubbel A. 10 jaar. Omer gefokt door mevrouw D. Visser de Vries en U. Visser. Omer. Eigenaar T. de Boer en El Postma. Omer is een zoon van Gjalt 426 en een sterpreferente Merrie van Karst 362. Dan een sterpreferente Merrie van Naan 264. Komt uit stam 47. Ook goedgekeurd in het najaar van 2015. ZZ-dressuur met winstpunt. Omer is een van de laagst verwante hengsten binnen het KFPS. Hij weet dit te combineren met een pedigree die bovendien veel kwaliteit in zich draagt. Combineerde dit in het verrichting onderzoek met een opvallend actief gebruik van het achterbeen. Omer kende in 2020 een uitstekend debuut met zijn eerste 3-jarige. Met 5 dochters die als 3-jarige reeds definitief kroon werden. Zijn nakomelingen lieten ook prima resultaten zien in de ABFP-testen. Waarbij de stap en galop positief opvallen. Op basis van dit resultaat werd Omer goedgekeurd op zijn nakomelingen. Van Omer 493 zijn inmiddels 6 kroonmerries. 2 nakomelingen haalden een triple-A-score. De afgelopen dagen hebben we de tweede bezichtiging gezien van de jonge hengsten. 2 zonen van Omer uitgenodigd voor de voorrijdagen later dit jaar.
Beschikbaar bij stal van de Kadiek in Sint-Johannesga, de hengste Ommer 493. Ja, Henk had de laatste jaren natuurlijk net echt pottenbrekken kennen. Natuurlijk is het ook wel bijvoorbeeld dat er in verwantschap, dus als er een broeksters hingst dat er in de verwantschap leeg zit, dat betekent dus wel dat qua intel dat het een hele geschikte hingst is. Ja, hè, dat is ook de reden dat er toch wel broekt wordt. Hij spreekt dan misschien in de keuringsbaan of er het er ontnoot dan nog net echt potten brekken kan, maar zeker een waardevolle hingst in de breedte van de fokkerij die het zeker zijn nut had. Ja, maar dat bloot natuurlijk een aandachtspunt, hè, inteelt. Ja, dat is dat hij in een gesloten stamboek zat, waar dat zo mooi zit. Dan heb je heel gauw kans dat je te nauw verwant rijdt. En ja, deze hingst is een van de weinige hingsten ontnoot dan die daarin een positieve bijdrage leveren die kan. De Sillicien noot ik van station Verhoor is, want Charling de Boer die hem nou voorbrengt, die had de hingst tegeren met Lammet Posma. Ik kocht, Auron winter. En misschien dat ik in dat opzicht positief werkje kan voor Omer. Hij stiet er wel wat mooi op, hè? Maar toch even duidelijk zijn ritme nog vinden. Beetje spanning toch ik in het lichaam heb ik het idee. Ja, dat is natuurlijk wel zo. Die hingsten binnen helemaal prepareerd voor deze 4 minuten hier. En ja, dat kan goed uitpakken dat ze erop broezen. Maar we zullen zien. Misschien dat Ludo van der Weijden. Ja, nou begint er goed erin. Oeh. En dan zit je dat en dan gaat het voor dadelijk in de fout. Wij kennen hem zelf het mooiste zien op camera op deze side. Ja. Ah, nou is het toch, ja. Ja, het begint heel mooi, toch? Het was een hele mooie manier van rennen. Maar ja, ik voel wel even constanter over het geheel. Maar toch heel onsprekend wel. Ik vind toch wel een hele mooie rastypische hingst. Dat had ik al zei, een hele hudde rubriek waarschijnlijk. Ja. Maar al die topfavorieten erin, want waar komt nou de Jurre Fjouwer Jochen 5, de Fjouwervaardig kampioen. Ja. En ja, er is ooit een Westerwest in hier, in Santo, die het 6 keer, maar dat weer echt een oren tijd. Als je in deze tijd Fjouwer kampioen worden, dat is natuurlijk wel heel bijzonder. En hij is heel beziekjes hetzelfde 5e titel ontdat hij hekje. Volgens Jelmer Chardon, die het nou voorop binnenkomt, is er niet voor hem. We zullen het zien. Luister even mee. Kampioen als jonge hengst. 2017, 2018, 2019. Reservekampioen als jonge hengst tot de hengstekeuring vorig jaar. Algemeen kampioen in 2017, in 2018, in 2019 en in 2021. Ja, u hoort het goed. Jurre 495, viervoudig kampioen. En daar staat hij dan. 11 jaar, gefokt bij H. Dijnem. In bezit van stal Chardon en H.J. Niemeyer. Zoon van Maurits 437 uit een sterpreferentenmerrie van Jasper 366. Dan een stermerrie van Teunis 332. Kop uit stand 25. Werd goedgekeurd in het najaar van 2016. Dressuur lichte tour met winstpunten. Won de KVS Nieuwelingen competitie in 2016. Jurre kwam met name door zijn opvallende resultaten in de tuigsport in beeld bij de jury. Hij werd in 2016 winnaar van de KVS Nieuwelingen competitie op de nationale concoursvelden. Een rastypisch modern gebouwde hengst die in de verrichting in alle disciplines boven de 80 punten scoorde. Met name als tuigpaard 85 punt maar liefst. De gekeurde Veulens die zich omschrijven als ruim voldoende rastypisch correct gebouwde Veulens. Met balans en souplesse. Jurre 495 leverde de centrale keuring kampioenen van het afgelopen jaar. Ieder jaar van Jensje plaats. En uit zijn eerste jaargang 3 jaar kwamen al 2 kroonmerries en 1 nakomeling met een triple A-score. Maar liefst 6 zonen aangewezen voor de voorrijdagen. Beschikbaar bij stal Chardon in Jorret. Dames en heren, de viervoudig kampioen Jurre 495. Ja, Henk, hij doet het dus ik goed in de vak. Ja, heel best. Ja, hij is een absolute topper. En nou ja, dat is duidelijk. Het is nog de vraag, want ja, 4 keer kampioen. Ken je er nog wat aan tijjekje? Hij is nou 11 jaar oud. Is dat qua leeftijd nog een leeftijd die zegt, nou, dan staan ze nog in de volle kracht? Oh ja, zeker. Dat, ja. Zeker dat.
Tuurlijk ben er uitzonderingen, Nico Tieriegel, maar Jurre stiet er wat onbelangrijk op zijn leeftijd. Vind ik hem nog heel jeugdig gewoon, de man. En wat er hier gebeurt, hij heeft zijn status natuurlijk al lang helle en bewijst. Maar hij houdt je toch weer een heel imponerend optreden ten beste. En Jurre groeit vaak in de ring van de dijk. Hè? Ja, maar hij zet je toch voor dadelijk al even een super prestatie del. Maakt het eigenlijk nog geen fout. Rint als de brandweer, zeggen we dan wel eens. Maar dat is in het geval van Jurre zeker het geval. Prachtig mooi in het front. Klimt er van voren, ik mooi, komt heeg van de groen. Achterbloed er goed aansluiten. Ik vind het voor een kampioenswaardige presentatie. Compliment ik voor Reinder Agricola. Ja, het is zo mooi. Zeg maar op dat laatste stikje nog even op terug. Even in de slow-mo kennen we. Dan kan je toch heel mooi zien hoe hij beweegt. Ik hoop dat dat beschikbaar is. Want ja, hij liet wel degelijk zien dat hij de kampioen is. En net van het jouw keer. Nou, dat klopt helemaal, Gerrit. Ik hoop hem nog even weer om zijn kennen. Ongelooflijk hoe het is Hienst presterend bloot, hè? Deze van Ruimtesport en Friso-zadels. Nou, dan komen ze dadelijk ik voet naar de ring in, want ja, dat is het stramien. Voor de mensen die dat nog nooit eerder zien hadden. De hinders komen naar Orin, komen ze dan binnen. En dan worden er het algemeen 2 uit de rubriek, soms 3 onwezen die dan teruggingen naar de volgende ronde. En ja, dat is in deze rubriek, zoals ik al zei, best wel heel pittig. Want er zitten nogal wat goede hinders tussen. Ik ben eigenlijk alle toppers. En natuurlijk is het nog zo dat hebben wij in de presentatie net mijn naam, maar ze stellen op voor de jury en die shut natuurlijk ik naar het exterieur. En er zijn hier en daar heus wel bemerkingen op sommige hindsten. En misschien wel eigenlijk wel op alle. Want er is net een hinder werd niet omgekeerd. Dus, maar al die lietse details die juryleden dus op stand wel beoordelen kennen, die wij van u uit uw positie waar net beoordelen kennen, die spelen ik een rol in de totale plaatsingsvolgorde aansten. Ja, want bij het hele plaatje natuurlijk, wij zorgen vooral hoe ze de rondjes meiden, maar ze zorgen ik naar hoe ze rennen, ze zorgen hoe ze stilstaan, hoe de voeten eronder zitten, hoe het hinder eruit ziet, hoe de spieren vormen binnen, hoe de reg is, al dat soort dingen wordt naar zien. Klopt helemaal. En met name nu in deze stapronde, wanneer dat bepaald wordt wie het eerste, het tweede, het derde wordt natuurlijk ik nog heel nadrukkelijk even zoeken naar die stap. Want dat is bij de orenpresentatie individueel. Dan willen ze wat een punt van spanning. Dan komt die stap net optimaal als je in je jocht. En nooit die hinders hier rollen bij elkaar in. Dan komt er een zekere rijst in. Ze komen met kopje naar beneden. En dat komt vaak de stap heel erg ten goede. En dat wil bij de jury nog wel eens voor een verhoring in het klassement zwargen. Dus heel nieuwsgierig om te zien. Want dit is echt een topgroep. Het zijn groep 7 misschien jongen in deze leeftijdscategorie. Ik wil net in zwer. Zal het heel nieuwsgierig wijzen, ja, wie keer 1 en 2 worden, want die gaan dan vermoedelijk verder. En ook kan het wijzen dat de jury er nog wel een treden bij pakt. Ja. Online hengstekeuring om deze tophengsten bij elkaar te zien. Ja, wat vaak natuurlijk nog wel lekker van de mensen die dat net weten. De jury zit er vaak naar te zien en dan wordt de volgorde van rin vaak aangepast. En dan komt uiteindelijk de nummers 1 en 2 en 3 en zo verder komen dan op volgorde in de ring te rin. Ja. Dus als er bijvoorbeeld zij het oerstekken of naar achteren, dan betekent dat dat ze op volgorde zet worden. Dat er uiteindelijk een definitieve volgorde is. En dan binnen de nummers 1 en 2, de nummers 1 en 2 van de rubriek. Zo werkt het dat. Klopt het. Want ja, mijn zus hier nou ik vrij dicht bij ons langs rennen. En dan zie je inderdaad hier en daar ik wel eens een keer dat je zegt, hey, ja, dat hinder wordt in de bovenlijn een beetje minder sterk, minder krachtig. De leeftijd begint wat een rol te spelen. Er zul hier en daar grif ik wel wat slijtage wijzen aan het voortark, aan de benen. En ja, dat allemaal bij elkaar, ja, dat zorgt ervoor dat de jury dat toch redelijk makkelijk klinkt, heel simpel, maar zo is het eigenlijk wel. Ja. Een volgorde tot staan brengen kan. Er wordt, ja, maar toen zei ik die reg, want die reg mag een beetje hol wezen, maar net te hol, hoe mag je dat zien? Nee, dat mag net te hol wezen, dat is geen teken van kracht in de bovenlijn. Het mag eigenlijk een mooie aansluiting wezen vanuit het skof naar de lenden en naar het kruis. Als je nou begin ik technisch te praten, inhoudelijk, en dat is voor een leek eigenlijk net de volging, want dat zoek onwijzen maar te kennen bij een hinder wat je voor je stiert.
We zien nou dat de volgorde al wat verloren wordt. Maar dan hinder naar achter en daar. Jurre rint nou nog helemaal achterom. Ja. 4,85 even volgen. En onder de wielen staan de juryleden mevrouw Sabine Zwaga en de heren Jan Hellings en Popke van der Meulen. Waarvan dat de laatste jaar je het zien debuut belibbert. En dat vind ik toch wel heel bijzonder om even te nemen. De tweede generatie van der Meulen. Zien Paken, Popke van der Meulen. Een hele grote en bekende naam in de Friese hiesterwereld. Jarenlang stamboeksbestuurslid. Jarenlang jurylid. Ik jurylid op een hiesterkeuring. Heike die de jongere generatie fokkers dan ook kennen hebben. Die, Dus we tussen tegelijkertijd dat Jurre een oerstekken maar en dat betekent dus dat hij waarschijnlijk helemaal aan de kop erin gaat. En dat hij op het eerste plak te lonen komt, denk ik. we zullen het zien. Hij sluit nog eens 2 aan. Klopt. Meint mag mijn kant even uitkomen. Meint die er dan ook nog op, die wordt nou Die wordt er nog opgeroepen. bijhellen, dus dan rent Jurre nou vooraan. Voor Omer 493. Maar om even het verhaal van Popke van der Meulen te maken, zien hij het Heike 50 jaar lang ik jurylid was bij het stamboek. Ik eer nog bestuurslid was en dan is het prachtig dat Popke, die Joert Dijsk, voorzitter is van de vakvereniging Taat Behoud in Burgum, dat die ik nou promoveerd is naar de Hienste-jury. Dat vind ik op zich al heel bijzonder. 3 generaties achter elkaar. En ik had me raar verzinnen uit Popke zien zo'n brand. Dat is kierlijk in voor het printen van zijn heid stappen zal. Nu ben ik benieuwd wat er nog gebeurt, want Johannes bijvoorbeeld rent nog behoorlijk achterin. Ja, maar dat is de truc, hè? Ja, Denk ik. Nou mensen, de jury heeft ze allemaal gezien. Zet die maar even stil hier. ja, daar haast het al. Johannes mij stilstaan en dat beschut waarschijnlijk dat de hele rest, de hele brut, hoe kan ik het zeggen, dat de hele rest ongesluiten kan. En waarschijnlijk komt dan Johannes voor te rijden of hij komt achter of voor Jurre te rijden. En dat betekent dus dat Johannes en daarachter gewoon Jurre, en ja, dat ben toch ik de 2 grote favorieten Farao. Maar we gaan natuurlijk naar Nana, we gaan naar Marcus. En Marcus erin nou op dit moment op de derde plak. Het wordt een slagveld. Het wordt een slagveld. Gerrit, ja? Want ze kennen het al again naar de kampioensronde. Die kon even uitrusten daar. Want, beste mensen, dit is de uitslag van de eerste rubriek van vandaag. Op kop geplaatst. Johannes 484. Ja, Johannes gaat als eerste terug. En op 7. En daarachterom hebben we dus Jurre, de kampioen van Jurre En dan komt Marcus. Vullinier. op een mooie tweede plaats. Marcus En als 492. derde rint Marcus Fjouwer Jochen 2. 492. Dan hebben we Mente 490. Dan hebben we Omer 493. En dan hebben we Jouwe 485. Wat een groep hengsten. dus even, ja. Als sponsor in ons midden dit keer gaat de rosette en de prijs. En dit bezit is dat uitgereikt. Nana Noel Sneuvels. Sabine die gaat de hengsten Ja. deskundig aan ons. Of ze met de fjouwer meenemen. Maar Ja, dat wacht ze zit even er nou. net in, denk ik. Maar we zullen jaren. Nana verleden die nog de reservekampioen bij de oudere hingsten. Ja, een hele goede morgen, beste mensen hier op de tribune en zeker ook alle mensen die thuis meekijken. De derde dag alweer van de hengstenkeuring 2022. De dag waarop alle goedgekeurde hengsten acte de présence geven. En wat hadden we elkaar graag getroffen in Leeuwarden. Want de hengstenkeuring is natuurlijk staat in het teken van de Friese hengsten. Maar zeker ook in het ontmoeten van elkaar. Het is een grote paardenfamilie waarbij het Friese paard de verbindende factor is. Wel heel blij dat we toch een online editie van deze hengstenkeuring door kunnen laten gaan. En we zijn ervan overtuigd dat u er thuis een klein feestje van maakt. Ik heb al beelden gezien van mensen die hun kamer hadden ingericht, extra grote televisieschermen hadden gekocht om het vandaag zo goed mogelijk te kunnen volgen. En we wensen u dan ook een hele mooie dag. Vandaag heb ik de eer om de hengsten te keuren samen met collega's Popke van der Meulen en Jan Hellings. De hengsten die we vandaag beoordelen zijn eigenlijk onder te verdelen in 2 groepen. De groepen die goedgekeurd zijn op basis van hun afstammelingen en de hengsten die dat nog niet zijn. En per groep wordt er een kampioen en reservekampioen aangewezen.
En tot slot aan het eind van de dag, dan gaan we nog de algemeen kampioen aanwijzen. We zijn begonnen met rubriek 3, hengsten die op afstammelingen goedgekeurd zijn. En wat een groep. Zoveel kwaliteit in één groep. Er lopen 4 hengsten die vorig jaar ook in de kampioenskeuringen hebben gelopen. En een algemene opmerking over deze groep. Het zijn allemaal zeer rastypische paarden. En ook goed bewaarde paarden die in een uitstekende conditie hier gepresenteerd worden. Dus hulde aan de trainingsstallen die deze dieren zo goed managen. Dan gaan we naar de volgorde. En wat we vandaag doen is kijken welke van deze kwaliteitsvolle hengsten zich het beste presenteert. Zowel in exterieur als in beweging. En als u vorig jaar hebt meegekeken, dan weet u dat het uiteindelijk pas in de laatste ronde beslist kan worden. Voor nu deze rubriek op kop geplaatst. Johannes 484. Johannes in een uitstekende conditie met een superbespiering gepresenteerd. Een hele mooie voorhand, veel rasuitstraling. Straalt nog veel jeugd uit. En Johannes stapte vlijtig en liet in draf. Eigenlijk kwam hij direct in balans, een heel goed ritme. En hij had veel tijd om zijn voorbeen mooi uit te leggen. Vandaar deze eerste plek voor Johannes. Ja, dan gaan we naar Jurre. Geweldenaar in draf. Ook een fraaie rasuitstraling. Een goede bovenlijn nog. Een actieve stap die misschien nog iets ruimer zou mogen zijn. En ja, in de draf, de eerste ronde had hij even nodig om in zijn ritme te komen. Maar in zijn tweede ronde liet hij zien wat hij waard was. Dus een mooie tweede plek voor Jurre. Dan komen we bij Marcus. Fijn dat hij er weer is. Hij moest vorig jaar verstek laten gaan. Maar gelukkig is hij er weer. Hengst met een bloedmooi hoofdje, veel behang. Hengst met een goede bovenlijn ook. Die makkelijk vlijtig stapt. In draf veel tact toont. Mooi opwaarts. Ten opzichte van de voorgangers. Ja, die waren dan net iets sterker nog in het achterbeen. Dan komen we bij Nane. Nane, een sympathieke hengst met een prachtig kopje, veel behang. Een hengst die zich ook weer goed presenteerde. Die ten opzichte van de voorgangers wat sterker in de bovenlijn zou mogen zijn. Maar in draf weer liet zien wat hij waard was. Met name een spectaculair voorbeengebruik. Mijnte, 490. Gelukkig weer terug uit de Verenigde Staten. Zodat hij hier de fokkerij weer kan dienen. Mijnte is ook goed bewaard. Een evenredig gebouwde hengst. Met een goede schouderpartij. Die misschien iets gehaast was in zijn stap. In de draf een mooi voorbeengebruik liet zien. Zou erbij, over de benen was hij heel goed. Hij zou iets meer ruggebruik mogen laten zien ten opzichte van de voorgangers. Dan Omer, 493. Een hengst met heel veel behang. Een hengst die ook in de bovenlijn op dit moment nog iets sterker zou mogen. Hij beschikt over hard beenwerk. Hij stapt actief met veel lichaamsgebruik. In draf had hij vandaag wat moeite om zijn ritme te vinden. Maar een hengst die er in uitstekende conditie voor staat. En tot slot Jouwe. Ook een hengst met veel behang. Die voldoende jeugd uitstraalt. Veel rastype heeft. En weer in een goede conditie hier gepresenteerd wordt. Hij stapt ruim en mooi door het lichaam. En ja, in draf had hij wat moeite met de balans vandaag. Maar ook een hele nette presentatie van deze hengsten. Ja, Henk, gaan we die eerste groep horen? We nodigen de eerste 2 paarden, Jurre en Johannes, uit voor de kampioenskeuring later vandaag. Gefeliciteerd. Jurre en Johannes, 2 dingen. De eerste reputatie sneuvel in no Henk. Want Marcus en Nane showen net weer waarom. En Jurre op het tweede plak, zei dat dan nog wat? Nou, dat kan in de rit van de dag nog wel omdraaien. Dat kan, maar het kan ik een indicatie wezen dat
ja, Jurre misschien net weer de kampioen worden zullen. Maar dat zullen we in de ring van de dag zien moeten. Ja, want de presentatie wie toch wel indrukwekkend ligt Ja, mij. heel best. Maar die Han is ook super, hè? Ja, En eigenlijk, hier en daar wat een mindere, maar over het algemeen in de breedte, fantastisch. Als nou Marcus hier bij Baltjes Joost. ja, een hele mooie groep. En het is eigenlijk sneu dat er dan weer een aantal grote namen uitgaan. Maar goed, zo werkt het uit. Dat is het speeltje. Ja. Je zag toch ik al sommigen hier dat ze een beetje ouder worden. Ja. Natuurlijk waar ik terecht onhellen terug Sabine Zwaga in de commentaar. Hè. Hier en daar wat bemerkingen op of een stap die wat royaler of met name de bovenlijn. Goed, dan hebben wij de eerste rubriek gehad en we gaan haast weer verder met de tweede rubriek. Maar tussendoor praten we toch even naar de nieuwe directeur van het stamboek, Marijke Akkerman. Want die is nou te gerren met Nieke Koopmans en Greetje Zwart, de baas van het stamboek. En we willen toch wel nieuwsgierig goed zijn nou naar deze keuringsjocht. Marijke Akkerman, geen ljouwert, geen drachten, maar harig. Ja, waarom harig? Nou, we hebben de eerste bezichtiging hier georganiseerd en dat heeft dus heel goed voldaan. Het is hier een geweldige, goede organisatie. De Manege Gastland is hartstikke gastvrij. Dus we hebben besloten om de online versie hier te organiseren. Het is een Lietse locatie, brengt dat ik problemen met mij? Ja, we kregen we konden geen publiek erbij. Hè? En als ik een beperkt publiek, op een gegeven moment was het wel duidelijk dat het heel lastig zou worden. Dus toen hebben wij besloten van dan kan ik maar beter naar een locatie gaan waar wij ervaring mee hebben, wat is goed voldoet. En dan geven we dat omtoveren tot een online studio. Draag naar jouw koers, net hij nog gewogen om bij boeten de provincie te gaan, naar een grotere locatie. Nou, dat hier kennen we hadden in het begin wel eens even nog nooit gedacht, maar dan hier er wel publiek bij. Als er een beperking aan het publiek of zo bij mocht, dan hier dat kennen. Ja, de coronamaatregelen hielden aan dat dat net mocht. Nee, hoe dreig is het om het hier goed te doen met al die coronamaatregelen? Nou, we vinden het natuurlijk verschrikkelijk jammer dat wij dit net in Lauwert kunnen organiseren. Over de hele wereld krijgen wij appjes, mailtjes van maar wij er alsjeblieft heen. En heel veel kaartjes gekocht. En we hebben wel begonnen met de kaartverkoop op een gegeven moment. Nou ja, binnen no time is het weer uitverkocht. Maar dat is natuurlijk wel verschrikkelijk dat wij het daar net horen kennen. Ja, dan hebben we een second best niet meer, maar dat is dan hier. Hoe wichtig is het dat het trok gaat? Nou, voor de vakkerij, voor onze stamboek is het natuurlijk hartstikke wichtig dat het trok gaat. We hebben dit nodig om de vakkerij troszetten te laten. Dus vandaar dat het wel trok gaat en dat het ook wel mooi. En dat wij hier nou zo'n online studio bouwen kunnen. Ja, eigenlijk het eerste concours net meer als organisator, maar als directeur. Ja. Maar wel naar de organisatie, hoe hij dat combineert. Ja, nou, we moesten nou eerst even terug in. Hè. Ik ben van nou in januari dan directeur worden. Maar dit is het tweede weekend van januari. Dan kan je nog net verder alles helemaal inrichten. Hè. Dus dat zullen we hierna hoefde dat gedwang in. We zullen al een beetje de taken verdelen. Hier heb ik al een beetje die, maar dat zouden we nog verder uitsplitsen. En gelukkig hebben we er een collega bij gekregen. Dus Greetje Zwart is team versterking kwam en dat is hartstikke mooi en daar ben ik hartstikke blij mee. Ja, want hoe oors wordt je rol nou? Nou, zo wij hebben een MT en dat is Marcin Trein. Dat ben 3 vrouwen, Nienke Bakker, Greetje Zwart en ik dus. En Marcin Trein zou wij het stamboek als managementteam besturen. En het hele team wat er oors weer, dat is er ik nog. En dat werkt en dat functioneert hartstikke best. Maar het vertrouwelijke zegt wat al die bij de organisatie, wie je dat zelf wat meer naar achteren verdringen. Ja, dat zal ik wel een beetje zeer doen. Maar het is natuurlijk een prachtig evenement en het blauwt dik. En dan ben je dat je daar directeur van bent, dat is natuurlijk hartstikke mooi. Hoe leuk is het om directeur te worden van KVPS? Het is een heel emotioneel gebeuren. Er zit een heel grote emotie is erbij en dat zal het blauwen. En dat is ook mooi. Het is al spannend en het is heel uitdagend, maar ik heb er enorm veel zin in. Er is nogal wat gebeurd. Wat zijn als je belangrijkste uitdagingen, belangrijkste taken? Nou, alle mensen bij elkaar te houden. Hè. Ik ben wel een mensenmens, dus ik probeer wel iedereen bij elkaar te houden en te verbinden. En we moeten het machinaal doen en zo zal ik blauwen. De rest komt waarom? Ja, de rest is het laatste skoft ik alweer waarom kwam. Ja. Er is volle meer rest kwam in bestuurlijk, maar ik heb in de jurykorps, dus wij hier vol energie en vol goede moed. Je wien eerst tijdelijk, nou vast. Hoe lang wil je dit doen? Nou ja, ik ben al lang in zand, of zandig, hè? Dus ik blauw nog wel even. Een soort succes. Ja, dankjewel.
Ja, Marijke Akkerman, de nieuwe directeur van het KFPS, die is tijdelijk en no fast en zij ziet het de menselijke maat en dat was ik tappos. Een mens neemt ze haarzelf. Dat organiseren haar wij vanzelf en hopen dat maar het meidje gaan als organisator en dat kan ik verder wel onderstrepen. Dan gaan wij ondertussen verder naar de tweede rubriek met de dekheensen van het seizoen 2016 Santjen en 18. En die kan nou beginnen, denk ik. De piste is nog in nevelen gehuld, Gerrit. Mooie woorden van onze directeur Marijke Akkerman. We gaan door met rubriek 4. Keuring van ingeschreven stamboekhengsten goedgekeurd vanaf het dekseizoen 2016, 2017 en 2018. Die nog niet op afstammelingen zijn goedgekeurd. Rubriek aangeboden. Super, dankjewel. Door Rugwij van de Eems. Zo'n hinders hierin, Henk, gaan we in deze rubriek. Al 100 jaar dit familiebedrijf gevestigd in Easterijn. En Heerenveen levert al jaren de catalogus voor de hengstenkeuring. De eerste komt binnen. Met een mooie tune binnengekomen. Errit 488 Sport Triple A. 13 jaar uit de fokkerij van B. Veldhuizen in Putten. In bezit van Aad Bot in Voorthuizen. Zoon van Mijnse 439. Uit een stemmerrie van Sietse 385. En dan sterpreferent van Igram 240. Hengst komt uit stam 50. Met 7 jaar geleden goedgekeurd. ZZ-licht dressuur met 6 winstpunten. Errit 488 werd dus al 6 jaar goedgekeurd. Hij is de eerste hengst die met reeds het sportpredicaat op zak aan het Centraal Onderzoek begon. We hadden het sportpredicaat in de dressuur destijds in Oostenrijk. En in de dressuur lag in het verrichting onderzoek ook zijn belangrijkste kwaliteit met een score van 82 punten. Beschikbaar bij familie Bosma in Kollemerzaag. Errit 488. Ja, en deze hengst is zelf een van die 3 hengsten die naar het buitenland verkocht is. Wielster en het, maar die binnen er beide al net meer bij. Maar er is nog vol, die gaat naar Mexico daar. Opvallend nice toch wel, Henk, vlak voor de keuring, dat de 3 tegelijk eigenlijk naar het buitenland vertrekken. Klopt het. Van Omroep Friesland. En Ja. je kunt het in het Nederlands meekrijgen in het Fries met Gerrit de Boer en Henk Dijkstra. Maar ook in het Duits, dan hoort u de stem van Marit van Ingen-Schenau. In het Engels hoort u Jolanda Slootjes en in het Frans Joutje Klein. Ja, dat is het lot van sommige hengsten die het op een bepaald stuit wat minder populair hier in de fokkerij worden en wat minder dekken. Dat eigenaren daar soms het besluit nemen om ze naar het buitenland te verkepen. Daar ben ik natuurlijk wel potentiële kwepers genoeg in het buitenland. Want ja, dat is een soort van statussymbool dat jou een hengst zijn laten kennen in het buitenland die het officieel ook nog goedkeurd is als stamboekhengst. Dan dat jouw status in het buitenland vaak. Het zult dus het laatste optreden worden van Errit. En dan is het natuurlijk nog wel eens keer dat er nog pottenbrekken kan dit hier. Nou, we zullen te zien aan de familie Bosma gaat ze die hem in dit geval zelf voorbrengt met zijn vrouw Margaretha. In geerwerking met Rob de Bruin, een man die al jaren op deze hengstenkeuring actief is. Niet speciaal uit Frankrijk, waar hier Sandaai heen komt. En die weer toevallig vorige week zie ik op Instagram al filmpjes door hier waarom. Uit de Waden bij waarom in Frankrijk. Hij krijgt nou de hengstoer. 488. En je kunt zien dat die hengsten wat ouder zijn en dat ze wat minder spectaculair vaak zijn. Maar de Bosma's hebben wel altijd de hengsten in topconditie hier op de keuring staan. Doch er alles aan. Hij tjibbe al jarenlang altijd heel enthousiast en vol vuurwerk in de fokkerij Barber. En het vaandel is wat dat ongekomen. Nou, oernaam terug zo'n gaat ze met zijn vrouw. Dekstation dus in Kollemersweg. Tweede hinder in de ring is men of jouw nog ijs. Gaan door met Menne 496. Sport dubbel A, reserve kampioen jonge hengst en reserve algemeen kampioen de hengstenkeuring 2018. 10 jaar inmiddels. Gefokt bij A. de Hoek, Dragster Compagnie. In bezit van de gebroeders van Manen en A. de Hoek.
Men is een zoon van Norbert 444 uit de sterpreferente Triple A Merrie van Beert 411. Dan een sterpreferente Merrie van Niekle 309, komt uit stam 28 en werd 6 jaar geleden goedgekeurd. Z2 dressuur, 10 winstpunten. Men komt uit dezelfde familie als Grand Prix dressuurhengst Ilke 382. Mijn schootmoeder is de volle zus van Ilke. En men is een opvallend correct gebouwde hengst. In de verrichtingen behaalde men in alle 3 de disciplines een score van tegen de 80 punten. Opvallend was de goede galoppade. Gekeurde Veulens presenteerden zich als rastypische moderne Veulens. In de draf wisten ze te imponeren. En men had in zijn eerste jaargang een hoog percentage eerste premies. Men leverde inmiddels 1 nakomeling met een triple A-score. En dit jaar zal hij zijn nakomelingonderzoek afronden. 2 zonen werden aangewezen voor de voorrijdagen dit jaar. Beschikbaar bij Dexterson, Gaasterland, Oude Mirdum, de hengste Menne 496. Ja, zoon van Norbert Fjouwer, die mij natuurlijk nooit viert. Ik een drieënvoudig kampioen naar Amerika verkocht. Die hem hier altijd fantastisch liet. Ja, een van die plaatjes is uit de Friese Hingstensport. Hoe gaat het daar in Amerika? Is er dan wel wat van? Nee, heel weinig, maar dat lijkt voor het grootste part op mij. Want dan zoekt eigenlijk meer de internationale site opziekje maken van het stamboek. Want het stamboek had in alle talen Sint-Burg sites die toegankelijk binnen voor die buitenlandse leden. Maar Norbert die had zijn klasse natuurlijk in de jaren hier in Nederland al meer als bewijst. Zij is het al 3 keer kampioen. Mennegang verleden die uit zijn groep was tweede terug. Dus wat dat betreft, mij bij het al wat van verwacht je. Nou, rent ik heel best nou trouwens. Er is niks mis mee. De Vermaans die hadden hier altijd in optimale conditie op deze keuring kleer. En Jasper en Stan Derksen die slag je er altijd in om er een hele onsprekende presentatie van te maken te zien. Rint in een mooie cadans ik. Dus, ja. Nog 1 keer in de draf, mensen. Een grutske fokker. Hier is hij, Menne 496. Arie de Hoek en zijn vrouw Aukje die zitten te genieten voor de televisie denk ik. Om Harren fokte Menne hier schitterend te zien. En die maakt het een hele knappe presentatie toch wel. We hadden wat een kwarte side. Had dat invloed op het rennen, voor je gevoel? Nou, het win van de weekend al, die jonge hingsten dus die een paar dagen jongen hebben, die zijn al het weekend al dat de hingsten meer moeite hebben met dat de baan wat lietser is. Dat ze op de lange zijde pas op een gegeven moment goed in het ritme zitten en dan moet ze alweer inhouden omdat ze in de wending moeten. Nou ben ik die jou daar niks om. Maar ja, dan ben ik die heeft daar moeite mee. Ja. Rommert, een zoon van Norbert 444. Rommert in de ring. De merrie van Jasper 366. Dan een stermerrie van Oege 267. Komt uit stam 70. Goedgekeurd in het najaar van 2016. Z2 dressuur, 6 winstpunten. Menne ZZ 24 winstpunten. Aangespannen in de nieuwelingencompetitie 18 winstpunten. Rommert 498 is qua exterieur een aansprekende hengst met veel uitstraling. Liet in de verrichtingen mooie resultaten zien. Opvallend het krachtige gebruik van het achterbeen. Dat sprak tot de verbeelding. Rommert heeft inmiddels 1 nakomeling met een triple A-score. Hij liet in de eerste bezichtiging fraaie zonen zien. Gestationeerd dit jaar bij de stal van Albert Lux in Diever. De hengst Rommert 498. Ja, er wordt zijn een triple A-score. Kan je daar wat over zeggen? Nou, dat binnen extra predicaten eigenlijk om te gaan dat hingsten in bepaalde klassen dus hege puntenscores behellen hebben. En als je ook even in mijn boekhouding, want die worden takkend bij een examen bijvoorbeeld van een hingsten, of bij de ABFP-testen, of bij de IBOP-scores. En dan is het zo, tussen de 73 en de 76 en de hele punt heb je een A-score, dan krijg je 1 A erachter. Tussen 77 en 81 geel wordt het een dubbel A en 82 geel en heger is dan een triple A. Ja, dus als in het turen of in de dressuur of in het... Nou, in de ABFP-test, in de IBOP of in de sport. Dat is natuurlijk een heel technische term. Ja, ABFP is aanlegtest voor een bruikbaarheidstest voor Friese paarden. En IBOP
is een instelling bruikbaarheidsonderzoek paarden. Ja, maar dat ik wel zijn, zullen we in ieder geval even naar de ronde nou van Rommet. Ja, van die dus voor het eerst op het station bij Albert Lux. Pieter Mierik voorbrengt met zijn dochter Lieke. En die Lieke die riet ik op Rommet onder het zadel. Rommet die met Albert Lux voor de CS bij het kampioenschap in indoor bijlen is kampioen. Dus dat het treft dan krijgen die jongen nog te zien. Bij de uitreiking van de Silverbol maakt het hier toch wel een hele mooie presentatie met reale bewegingen. Zo iets meer oprichting zijn lidmaten in de voorhand, maar ja, doet het nou toch heel best met een hele grote actie in de voorhand. Ik denk dat de familie Lux daarin wel tevreden wezen kan over het optreden van Harm Eergappel. Ja, zoals al zei, dit hier in de Tugerij natuurlijk prijzen won. En dat krijgen we eigenlijk in de rit van de dag nog wel weer waarom te zien. Tjebbe is een zoon van Bartele 472. En een stermerrie van Dries 421. Daarachter een kroonpreferent dubbel aanmerrie van Tjedek 328. Hengst vindt zijn oorsprong in stam 2. Werd eind 2017 ingeschreven. Z-dressuur 5 winstpunten. En werd steeds goedgekeurd als eerste zoon van Bartele 472. In de verrichtingen vielen ze een prima bewegingstechniek op. Leverde mooie cijfers voor alle 3 de basisgangen. Eerste jaargang zoon op de eerste bezichtiging maakte een hele goede indruk. 8 zonen werden aangewezen voor de tweede ronde. En dit jaar zijn er 6 die door mogen naar de voorrijdagen. Beschikbaar bij de Nieuwe Heuvel in Lunteren, de hengst de Tjebbe 500. Triple A. Tjebbe 500, nou ja, daar weet het al wel zijn, triple A. Ja. Dat betekent dus een score van boven de 82 punten. Ja, in het verrichtingsonderzoek in dit geval, hè, in Exlo, werd die hingsten testen worden. En wat maakt ze dan waar met verrichtingsonderzoek? Nou, ze worden testen op onder het zadel en voor de wijn natuurlijk, mennen. Verzorgde drukwerk en drukte KFPS boeken. Onder het zeer succesvolle boek Beoordelen van het Friese paard. Dus in het Nederlands, Duits, Spaans, Engels. Of het nu gaat om offset of digitaal drukken, DTP, afwerking, warehousing of webtoepassing. Ik zie het even te zien. Tjebbe had verleden dier bijvoorbeeld de tweede ronde nog hellen. Passioneerde toppers zorgden ervoor dat alles gebeurt zoals u het Toen wilt. nog bij de jonge hingsten. Denkt met de klant mee. En is Ja, hij zit nou in de, Nou in de oudere categorie. KFPS. mooie bouwde hingst die heel luxe is. Het is ook wel een rubriek waar toch wel wat meer verrassingen in zitten kennen. Omdat er net een uitsprut een favoriet rint. Hè? Nou, ontnoot daar nog net in elk geval. Nee. En misschien dat Tjebbe, wat dat betreft, nou positief verrassen kan. Het zullen Edwin Gorter en Tom Volmer die de hingst presenteren net lezen. Dat kan ik Sabelt is een ervaring in de achterleesneren. Een Nieuwe Heuvel uit Lunteren, een gerenommeerd hingstenstation. Die het jarenlang heel toononjouwend best had in, hier op de hingstenkeuring. Tom Simpaken, Herma Volmer, wie eigenlijk de eerste hingstenhouder destijds. Buiten Friesland, die met Lammet 3 keer kampioen was in Lauwert. Nou, en Heid Jan, Tom zijn Heid, die had ik jarenlang succesvol best met Volker, 3 keer kampioen. Nou, Alwin docht het natuurlijk de laatste jaren boeten gemiddeld goed. En we zorgen even hoe Tjebbe rent. Mooi lichtvoetig, maar een hele sterke voorhand. Die toch ik redelijk probleemloos door die wendingen met Edwin Gorter en bloed mooi in balans. Hele acceptabele presentatie. Je houdt je toch wel even een heel netjes visitekaartje aan. Dat laatste eindje met name wie je toch even dat die mooi in balans kwamen, lijkt mij. Ik weet dat we daar zo dan misschien nog eens even wat waarom zijn kennen in vertraagde beelden. Maar goed, dat is onder regie. 501. Sport Triple A, 8 jaar. De fokker Johan Onderdijk uit Zwolle. In bezit van stoeterij Bommelstein te Jouwen. Tiede. Ja, daar is Tjebbe nog even te zien. 6-9. Vooral het voorbeenwerk is indrukwekkend, hè? Is verschrikkelijk sterk. En achterin goed krachtig. Komt er goed onder. Hij komt uit stam 8. En dan is het verrommerd eigenlijk zelf, hè? Hij landt als in de vierspringbak. De eerste goedgekeurde zoon van exterieurverver Alwin 469.
Zelf is Tiede door zijn fraaie exterieur ook een opvallende verschijning. U ziet het. Prachtig behang. Ook in de verrichtingen lieten zich zeer positief zien. Goed gebruik van het achterbeen van zijn Verdens. Van Tiede werd maar liefst 45% bekroond met een eerste premie. Veel zonen werden aangemeld voor de eerste bezichting, waarbij er 11 doorgingen naar de tweede ronde en uiteindelijk 4 zijn aangewezen voor de voorrijdagen. Beschikbaar bij de Nieuwe Heuvel, Lunteren, de hengst Tiede 501 Sport Triple A. Ja, Tiede verleden dier. Ik heb hem net voor de nacht maar 2 jaar in 2020 ziet er bijvoorbeeld nog duidelijk in de tweede ronde. Achter Tiemen, die waren ik nog te zien krijgen. Of die krijgen waren ik nog te zien. Dus wat dat onhiert is het zeker wel een hinder wat hem ik weer pleertje kan voor de volgende ronde. Nou, staat er hier nou ik opstelt die het mooi centraal midden in het beeld is. En squaal voorbeeld voor goed bij een Friese hingst eigenlijk graag zien willen. Mooie statuur. Zo eens even naar die hele mooie rasuitstraling. Ik vind een hele luxe donder. Die raskenmerken die krijgt er heel duidelijk bij zijn heid alweer bij. En met name ik in de memmerkant, die Lodewijk, dat mijn hingst die het heel luxe vererfde. We komen er haast nog even waarom dat raskenmerk. Want ik bijvoorbeeld hoe rjocht de hals stiert aan de voorkant. Dat soort zaken. De eren, de bovenkant. Misschien kan je straks nog eens even wat hoe ze. We zullen eerst even zien hoe dit dadelijk in de ronde doet. Eerst het stappen. Nou, stapt mooi. Nou, het behang is bijzonder, hè. Natuurlijk zitten er wel zo'n kwart pasje tussen. Maar die hingst mat je natuurlijk toch even wennen aan het licht en aan al datgene wat je omheen nog plak vindt, hoewel er geen publiek is, maar had zeker zijn invloed. En die hingst beter dat op een gegeven moment ik zeg gauw dat ze dat door het kleed bij ringmeester Harm van der Mullen komen, dan moet het wijzen. Nou, we zullen zien. Hij zet de krek uit eind als had hij er van trok in wil. Ja, met even de balans ik wij vinden toch wel wat moeite ermee om in cadans te komen. Ja, rent nou, ja, en dan zie je nou. En dan maakt het er krijg weer even een lietse galoppade. Misschien dat in de tweede ronde beter is. De eerste van Tjebbe weer beter. In Moorzandhengst in de baan, daar is hij nogmaals. Tiede. Nou heeft er de gang te pakken en dan zie je dat krijg weer en dan is krijg op jeter dat en denk dan nou zou ik het even te pakken hebben. De laatste beide zien het nog even oppakken kan. Ja, zo'n meer verzameling zien laten rent wel heel grut, maar moet het van het tempo hebben. Ja, verzameling betekent dat hij eigenlijk gewoon wat sluitender is, de voor- en achterbenen meer bij elkaar brengt. Ja. Nou, Ulbran in de ring. Ulbran 402. 8 jaar. Een imponerende hingst. In Bakkerveen. Eigendom van El Zwart en de familie Aangalkema. Zoon van Reinder 452 uit de stermerrie van Jacob 302. Dan een model preferente prestatie Triple A-merrie van Riepke 321. Hengst komt uit stam 115. 6 jaar geleden goedgekeurd. Z1 dressuur. 13 winstpunten. Met een ZZ met 6 winstpunten. Winnaar van de Pavo Friso Bokaal dressuur als 4-jarige. Ulbran is de eerste goedgekeurde zoon van Reinder 452. Door zijn afstamming heeft hij een beneden gemiddeld verwantschapspercentage. Was de verrichtingstopper van het Centraal Onderzoek. En in alle disciplines een score van ruim boven de 80 punten. Tijdens de eerste bezichtiging maakten de zonen van de hengst een goede indruk. Er zijn er uiteindelijk 4 aangewezen voor de voorrijdagen. Beschikbaar bij Stal de Mersken, Siegerswoude, Ulbran 502. Ja, Ulbran had de laatste hier geen potten brekken kennen, maar dat zijn maar we er natuurlijk ook al in bij zitten. Alles wat hier omrint is natuurlijk top. Hè? We hebben hier net te meidje met mindere hingsten. En het is hier alleen nog kiezen van de beste van de allerbesten. Daar komt het een beetje op down. Zo simpel is het, want als Ulbran zijn vakkerijresultaten zoals die kan de kritiek royaal weerstaan. Want met name in de Kwalen en Inters en Twinters wie Ulbran op de centrale keuringen geweldig succesvol. Dus vakkracht zit er zeker in deze hingst. Vanwege de stambeter uitkomt van Volkert van der Veer uiteindelijk nog uit Tienje. Net meerdere stamboekhingsten Wilster, nou nemen ze maar op, alle even wij komen. Dus
voorkracht leidt verankeren in de afstamming van Ulbrand. En we zullen zien hoe het Agen met Marijn Zwart, Agen Okkema, de man met de hienstek stiert en is nog altijd in gedeeld eigendom. Ik met de dame die erop riet, Laura Zwart, de fokster ervan. We zullen zien hoe die... Ager die erachter rint, de eigenaar van de stal, heeft wel een beetje meer bukje gekregen volgens mij, maar ze had alle jaren een heel iets beetje erbij. Maar hij doet altijd nog volop maar in de ring. Ja. Nou, we zullen zien naar Ulbrand. Maar toch ik heel duidelijk zijn ritme vinden. Omdat er één goede voorbrenger is, dan is dat uiteraard wel Marijn Zwart, die dat wel bewezen had de achterliggende jaren met Tjalle en met Johannes. Ja, een grootramige hiest, en dat zust ik een beetje waarom in het draven. Het moeite om dan, ja, zodat ik dat dan graag zie, wel een beetje meer verzameling. Er rent wat lang. Is die nog een keer. Triple A. Ulbrand 502. Het liep het haast een vertraagde pas, hè? Ja, het koer wel een beetje actiever, zou je zeggen. Het moeite met de verzameling, dat is heel duidelijk zichtbaar. En het komt mij, ja, voor een deel volgens mij door de lengte. En ja, ik denk, het is een heel groot hind. En dan is natuurlijk de Lietse bak nog een groter nadeel, hè? Dat is Lietse ja. bak, ja. Teamen 5. Ja, de laatste teamen 503, ja, toch ik een hinder die het echt wel terug kan naar een volgende ronde mogelijk, want die had ik wel een zekere reputatie. Vriend hier nog kopper in in zijn rubriek. Ja. Van Manen en Hendrik Eppinga. Teamen, zoon van Tjalle 454. Uit de Kroon Sport A-merrie van Harmen 424. Dan een sterpreferente prestatie merrie van Sape 381. Vindt zijn oorsprong in stam 70. 5 jaar geleden goedgekeurd. ZZ-licht dressuur met 5 winstpunten. Hengst is een product van familieteelt. Zowel vader Tjalle als moeder Esoka komen uit dezelfde Veeldzicht merrielijn. Die samenkomen bij de preferente Elisabeth, de moeder van de preferente Fijnse 293. Frank typisch deze Teamen 503. Die tijdens het centraal onderzoek in alle 3 disciplines een prima verrichting zien. Wat een luxe Score van donder. 86 Schitterend. voor de tuigproef. Dus hij is een luxe donder, wat moet ik me daar nog bij voorstellen, Henk? Van vader Tjalle 454. In 2020 was Teamen de hengst met de meeste eerste premie Vernons. Vorig jaar leverde hij de meeste zonen voor de eerste bezichtiging aan. Van 6 sterren zijn geworden. En nu zijn er 3 zonen aangewezen voor de voorrijdagen. Beschikbaar bij de broeders van Manen, Ede en Dekselon Gaasteland, Oude Middum, de hengst Teamen 503. Nou, benijd dat Teamen zijn prestatie van Verline hier bij Helje ken. Hij stiet er super mooi voor. Nou ja, dat zei dus correct. Want Wat een luxe donder, maar hiest is in optimale conditie. Het van hemzelf een enorme uitstraling. Zo'n mooi sprekend kopje zat er deze krijgsting van show hem wel hoe mooi het ik ben. Ja. Die voorrijdagen worden al even neemt. Dat Ja. zijn dan de nijkomelingen die dan vervolgens in de jonge hinders aanwijzen worden voor de voorrijdagen. Want eigenlijk zitten die komen dan in een selectieprocedure van een jaar. Dat ze eventueel aan het eind van het jaar bij een selectgroepje een nieuwe stamboek hiezen te lanen komen kennen. Dat zijn er vaak 5, 6. We hadden dit hier 6 die ik mij door aan het kampioenschap. Klopt het. Nieuwe hiesten Ja. die het iets aan hier keersen worden. Klopt het. We zullen zien hoe de Teamen zijn ritme ik vinden kan. Nou, maar het wel heel duidelijk even ziekje. Dit is toch een paar hele onsprekende bewegingen zien. Maar het wil even constanter nog worden. Maar misschien dat de tweede ronde met Stan Derks die hem nou oer krijgt van Jasper van Manen. Tot een betere prestatie komt. Maar nee, Teamen 503. een hele temperamentvolle hiest. Nou, het wie royaal voldwande, maar het koer misschien over het geheel wel even beter. En dat is natuurlijk wel nieuwsgierig, want ja, dan probeer je toch altijd zelf, als je er een naar zit te zien, te denken van, goh, waar komt hier nou een ronde verder? Dat is nou net zo makkelijk in deze rubriek, denk ik, Henk. Dat klopt.
Waard je het er ook eerst zeggen. Ik ben wat dat betreft wel benijd. Bij de oren verwacht je toch eigenlijk Johannes en Jurre Wol. Ja, ja. Minstens meer bij de eerste twee. En dat wie ik zag. De volgorde kan je dan nog wat over praten. Maar in deze rubriek is het toch wel wat pittiger. En Santiemen bijvoorbeeld, die zal de eerste ronde eigenlijk de regelmaat net echt vinden. Maar wel reputatie had. Nou ja, dan is het wel nieuwsgierig wat de jury nog uiteindelijk jongen had. Thuis 1,5 meter afstand van elkaar. Maar stap en juich vooral mee als de hengsten voorbij komen. Nou, Maaien, die hiesten best wel hier nog 2 keer een foutje maken. Hè? We moeten dat even vaststellen. Dat neemt de jury ik heus wel mee in haar afwagings. Want, hoeveel binnen die keer vlekkeloos 2 rondjes achter elkaar dat gebeurt eens net. Dat gebeurt haast maar je net. mag het wel even zien. Ja, vooral vroeger op de vakdagen en op keuringen toch heel Nederland. Ja, dan hoefden ze soms met wat 3 knappe passen te zijn en dan kwamen je op on te staan. Ja, zei je dat nou net meer? Maar je moet geen foutenkijker worden als jurylid. Je moet er wel het beest in zijn waarde letten. En de momenten die dan goed binnen, ik heel nadrukkelijk meenemen in je afwaging. Ja. En het is heus net zo, die je er 4 keer uitsprongen, dan komt die onder te staan. Zo werkt het dus net. Nee. Gewoon als jonge verleden die je gang Tiemen en Tjebbe terug. Ja. Ja, die zitten weer in deze rubriek. Ja, ik vind het heel lastig te voorzien. Op basis, maar ja, daar hebben we het al eens eerder doorhand voorgaande jaren. Nemen juryleden dan op zondag fokkerijresultaten mee in hun besluitvorming. Ja. Dat zo kennen, als je juryleden persoonlijk vraagt, dan zeggen ze van nee, dat is net zo. En toch heb ik altijd de indruk dat het op enig moment soms toch wel eens even een rol spelen kan. Nou ja, ze zullen ze wel op volgorde zetten. Ze zien nog wat speeltje nog weer even volhouden. Want we staan op volgorde, dan mij er weer even een peer oer stekken. We zullen even mij luisteren. Bert Ruiter komt nog naar het middentijd. En dan zie je dat ik wil gebeuren. Onder vastzitterschap van Sabine Zwaga, dat is voorzitter van de jury. En dan ben ik benijd. Op dit moment rint nog voor Oman Erit. Ja. Maar daar zal er wel wat verhoring in komen. Het moet natuurlijk wel een mooi afskiën zijn als je naar Mexico vertrekken. Ja. Dat je dan nog even als eerst uit je groep trok in naar de volgende ronde. Maar dat is, Xavier is nog lang net. Ja, en toch als de Jessa voorbij komt, ze rennen nou mooi dicht bij uw camerapositie langs. Dan ontrennen ze elkaar in het exterieur net een heel soort. Tuurlijk zijn er verschillen. Ja, met name ik dat stappen, hè? Want dan denk je vaak, nou ja, ze stappen al hier eigenlijk heel keurig. Maar wat speelt het bijvoorbeeld een rol? De vering, staan er voor een mooi bij elkaar of staan ze uit elkaar? We hebben het een schoen, denk ik. Als ze maar de kant stappen, zodat wij dat dan zeggen, dat het duidelijk is dat de paslengte alle keren wel gelijk is. En dan zullen we luisteren dat ze minimaal bij de achtervoet instappen op met de voorvoet voortgaat. Nog lauwer een beetje oerstappen, dat zullen we nog liever. Een royale stap is dan een hoef oerstappen. Ja. Dat is bij de Friesen nog wel eens wat een probleem. Een stap is wat dat betreft wel een element wat nog behoorlijk aandacht verdient in uw vakkerij. Maar de Hiesten die goed stappen kennen. Want dat zo in de merries, in de nijvak, van Hiesten toch soms vaak ik weer heel sterk waarom. Hiesten die moeite hebben bij de stap, die een seisje scoren bijvoorbeeld. Één plaatsje. Daar show je dan ik in de nijvak vaak seisjes, zijn heeltjes van. En dat, we willen eigenlijk heel graag naar een zoon en nog naar een 8. Even mijn kant op komen. Maar dat is nog wel een beetje een rasse, een kenmerk wat verbetering behoeft. Dus we beginnen nu al te scoren. Tiemen die wordt nou naar voren zetten. Kan toch wijzen. Even deze kant op komen. Het bloed natuurlijk wel een bloed mooi hinder. Ja, Tiemen rent dus nou op kop. Ja. En volgen terug Menne. Ja. 5-0-1, even een plaats op. Dieren. Het gaat natuurlijk om de eerste beiden vooral. Ja. Want die gaan terug. Heel linker treden, maar dat zie je net vaak. Nu ben ik wel benieuwd dat ze dezelfde spultje bij spelen, want je nou rent Tiemen vooraan.
dan roept er nog haast net als laatste een van die oren naar voren die het nog voorzetten wordt. Dat is een beetje het spul wat Bert de Ruiter altijd mij, ja, de voorbrengers, maar ik mij het publiek spelen. Hè? Dus ga ik even op het verkeerde been zetten. Maar ja, de firma van Maan wil even voorlopig al het eerst met twee hiesten op de kop eerste in beide deze. plakken, ja. Maar ja, al die hiestenhouders altijd nog een Volmer of een Maan, die weten... Van Maan, tekststation Staal uit Ede, hè? Ja, die weten die hiesten Ja. optimaal op zijn dag te presenteren. Ja? Twee jullie nog de kampioen. Ja. En dan, Nou, Mathies, die er verleden die net bij weer. Dit Ja. hier wel weer, dat is wel straks nieuwsgierig natuurlijk. daar ben we wel nieuwsgierig naar. Ja, heel nieuwsgierig. Die wie toen geweldig, maar kon de verleden die vanwege een blessure net bij wezen. de jury is eruit op kop geplaatst voor Teamen 503. Ja, toch team 503, team 503 als nummer 1. En dat betekent dus dat mannen, vrouwen en jongens zijs als tweede mij gaat. Aangeboden door drukkerij van de Eems. Emil Jansen, onze penningmeester van KVS, gaat de linten aanhangen. Linten dames ook weer fantastisch gekleed vandaag. Het woord aan Sabine Zwaga. Zij gaat de hengsten toelichten. Ja, dankjewel Bert. Kent me begrijpen. De tweede rubriek van vandaag en de eerste rubriek van hengsten die nog niet op afstammelingen goedgekeurd zijn. Wederom een hele kwaliteitsvolle rubriek. Wat zijn wij rijk binnen dit stamboek met zulke fraaie dekhengsten. Ja. Op kop geplaatst in deze rubriek Teamen 503. Een hengst met een hele sierlijke beleiding die veel jeugd uitstraalt. Een hengst die sterk in de verbindingen is. Een hengst die in de stap misschien nog wat meer losgelatenheid mag laten zien. Maar in draf heel veel lichtvoetigheid toont. Heel behendig is en heel veel snelheid in het achterbeen heeft. Een achterbeen dat ook goed onder het lichaam wordt geplaatst. Vandaar deze koppositie. Dan op de tweede plek Menne 496. Een hele grote ramige hengst. Een hengst die heel sterk gebouwd is. Goede kruisligging heeft, ook een goede romprichting. De stap is vlijtig. In draf toont hij veel tact, een mooi voorbeengebruik. En vandaar op deze tweede plek. Ja? Dan komen we bij de zeer fraai belijnde tierde. Een plaatje om te zien. Veel behang, veel rasuitstraling, een hele fraaie voorhand, veel voorkomen. Ook een hele goede bovenlijn er nog in. En een goede kruisligging. Paard tierde stapt actief en laat in draf ook veel kracht en ruimte zien. Een hele waardige derde plek voor deze mooie tierde. Dan komen we bij Tjebbe. Tjebbe is ook een hengst met een sierlijke beleiding. Echt een heel expressief hoofdje. Hij heeft een sterke bovenlijn, zou misschien iets opwaartser gebouwd mogen zijn. Hij stapt vlijtig. Hij moest even in het ritme komen bij het draven, maar in de tweede ronde liet hij ook weer zien wat hij waard was. Dan komen we bij Rommert. Rommert eveneens een grootramige hengst. Langgelijnde hengst, goede bovenlijn, hele sterke lendenpartij. Ook deze hengst zou iets opwaartser gebouwd mogen zijn voor het mooie. De stap mocht hij iets meer losgelaten zijn. In de draf toont hij een heel mooi gebruik van het voorbeen. Ook een heel krachtig achterbeengebruik. Mooie plek voor deze Rommert. Dan komen we bij Ulbraan. Een hengst met een hele fraaie voorhand. Ook gezegend met veel behang. Hengst die ook in een goede conditie is, een goede bovenlijn heeft. Voldoende droog beenwerk heeft. Die in stap voldoende tact toont. En in draf zouden we graag zien dat hij iets resoluter in het achterbeen was. Een mooie plek voor deze Ulbraan. En de hekkensluiter RS 488. Op de valreep hier nog op de hengstenkeuring hier in Harig. Want hij vertrekt naar Mexico. Amerika, sorry. Hij vertrekt naar Amerika. Een hengst die sterk gebouwd is. En in zijn presentatie nog iets meer ruggebruik zou mogen laten zien. Maar heel fijn dat hij hier zo gepresenteerd is. Wij nodigen
Teamen 503 en Mennen 496 uit voor de kampioenskeuring vanmiddag. Ja, ze gaan teamen en mannen dus terug naar de kampioenskeuring. Die show in de ring van de dag weer waarom. Tjebbe en Tierde bijvoorbeeld toch. Hinders die in het verliezen wil mij gaan naar de tweede ronde. Ja, die sneuvelie. Dat wie in de eerste rubriek. Ik als reputaties vallen. Dat is in deze rubriek dus net oors. Teamen en mannen naar de ronde verder. En ze mij nog even showronde ja. Ja, terecht Henk. Nou ja, zeker op het gebied van wat Sabine Zwaag al zijn, hele mooie moderne hingst die er super voor stiet, heel hut en droeg voortark het. En die nou dus heel apart, krijg weer de spanningen over touw, krijg of komt er nou weer beter tot dravens is maar. Want zijn drafpresentatie, dat koerbol justjes beter in de eerste ronde, maar hij zegt nou rent er vrij. Mooi las zo'n touwtje bij Jasper van Maan en dan is krijg of komt er helemaal tot bloei. Dus misschien dat er straks verderop, ja, als er dat op Nijvorl kon krijgen, en dan kan er misschien nog even smieten. We zeggen dat wel eens vaker, hè? Dat hinders in de ring van de Duits daar gewoon beter worden. Kijk, dan komt er meer rust in. Jurre is die overigens zeer goed in de eerste ronde, maar is ik een voorbeeld van een hinder die vaak in de ring van de Duits beter wordt. Norbert Koer dat in het verliezen ik goed. Ik herinner me dat nog secuur met de lijste kampioenschap van Rommet. En daarmee sluiten we deze rubriek weer Hoe af. zeggen we hem de Maas, Rommet? Ja, en Henk, we gaan haast een weer verder, dan hebben we er weer verder. Hoe deze rubriek voor jou is Nodien, zoals ik al zei, teamen en mannen gaan terug naar de volgende ronde. Dan hebben we normaal vaak natuurlijk altijd publiek bij is pauzenoemers. Dat doen we nou, krijg even wat oors, dat doen we nog maar filmpjes. En er komt nog een filmpje, maar in ieder geval de presentatie met een fjouwerspan voor de wijn. En ik denk dat dat altijd de moeite is om even naar te zien. Nu op de online hengstenkeuring van het KFPS gaan we genieten van een van de hengsten van het KFPS. En die is niet alleen, die is hier met een aantal kinderen. Prachtig vierspan, zodat ik hier in de baan. En het draait allemaal om één van die 4 paarden, namelijk Michiel 442. De baan is gereed, het doek is open. Ik zou zeggen, laat het vierspan maar binnenkomen. Michiel 442 Sportelite en op links voor in het prachtige vierspan wat wij zo dadelijk gaan zien hier op deze online hengstenkeuring KFPS. Te gast bij meneer Gaasteland in Harig. Het ziet er mooi uit, mensen. De binnenkomst van het vierspan. In handen van Anne Okkema uit Britswet. Met in de hoofdrol, en daar staat hij links voor, Michiel 442. Michiel 442, gefokt door de godvader van de Friese paarden. De afgelopen jaar overleden Canadese Friese paarden, paardenfokker Harry Witteveen. De in Canada geboren hengst staat al jaren bij degene die ook nu de lijster in handen heeft, namelijk Anne Okkema uit Britswet. Michiel 442 is in eigendom van Harm Mulder. Linksvoor dus in het vierspan Sportelite Michiel 442. Een zeer veelzijdig hengst. Naast dat hij met Benny van Es Grand Prix dressuur is met scores van tegen de 70%, presteert hij ook in alle andere disciplines. Zo werd Michiel vierde bij het kampioenschap dekhengsten voor de Chase. Deed hij mee aan Frisians on Ice. Loopt hij voor de ouderwetse maaimachines en heeft deelgenomen aan vele shows. Zijn super fijne karakter en overal voor inzetbaar zijn, heeft hij door aan zijn nakomelingen. Laten we ook die even aan u voorstellen. Een van die nakomelingen loopt rechts voor. En dat is Willem D. Een zoon van Michiel 442 uit de merrie van Brandes 345. Willem D heeft al de predicaten ster en sport. En deze hengst is afgelopen jaar Fries reserve kampioen geworden in de klasse M2 dressuur.
En loopt nu Z1 dressuur met scores boven de 70%. Rechtsachter Ferdinand. Zoon van Michiel 442 uit de merrie van Harmen 424. Een 5-jarige sterhengst. Welke heeft deelgenomen aan de voorrijdagen in 2019. En deze Ferdinand wordt momenteel uitgebracht in de klasse L2 dressuur. Tot slot linksachter, daarop Hetzer, 4 jaar oud. Zoon van Michiel 442 uit de merrie van Beert 411. 4 jaar pas en komt dus uit in de B-dressuur. Een mooi blokje, dames en heren. Het vierspan van Anne Okkema uit Britswerd met in de hoofdrol Michiel 442. Muziek. En u ziet het, een prachtige verruiming daar op de diagonaal. Die springt even in een pasje galop. Maar dat weet Anne Okkema weer prima te herstellen. Imposant 4 met prachtig behang. 4 hengsten, it's all family. Michiel 442, hier in de hoofdrol. Wat een power met z'n vieren in galop. Probeer dat maar eens in goede banen te rijden. Dat is Anne Okkema super toevertrouwd. Een en al gecontroleerd door de baan. Stoer als die paarden in de galop hier door de baan heen gaan. En u ziet het, Anne die vraagt direct weer controle. Heeft die controle? Dat geeft wel aan dat het allemaal paarden zijn met een super fijn karakter. Meegekregen van vader Michiel, die hier loopt te strade links voor. We gaan het vierspan even opstellen. De lintendames komen naar binnen. Mensen van achter uw scherm zou ik zeggen, geef een geweldig applaus. Anne Okkema uit Britswerd. Met de hoofdrolspeler Michiel 442. Zijn zonen Willem D. rechtsvoor. Ferdinand rechtsachter. En linksachter Hetzer. Eigenlijk 4 keer Michiel 442. Mooi oorzet wordt aangehangen. Als beloning voor dit optreden tijdens de online hengstenkeuring van het KFBS. We hadden natuurlijk graag gehad dat u met duizenden, zoals wij dat gewoon zijn, aan de zijlijn was gaan zitten. Maar dat kan helaas niet. Maar Anne die gaat nog 1 keer zijn best doen om Michiel te laten knallen. En hij is niet alleen met zijn 3 zonen. Michiel 442. Muziek en het dak. Het dak mag eraf nu. Hier in Harig. Prachtige drafmomenten. En u ziet het gaat gelijk op. Dan zo dadelijk natuurlijk nog een beetje meer speed, een beetje meer tempo. Van het vierspan van Anne Okkema. I just wanna make you sweat.
En mensen van achter uw scherm, klap even mee op de maat van de muziek, zou ik zeggen. Online, we horen het hier. I just wanna make you sweat. Ja, fantastisch zelf om te zien. Jammer dat het hier net gewoon in de bak kan. Want dat zou het allermooiste West wezen. Een nijkomeling van Michiel Fjouwfjout waar voor de kar. Maar Anne die Imperial Linek. Maar een zijspan ik terug Amerika cruise is. Daar zijn prachtig mooie beelden van online te vinden. Brengt dus bij de volgende rubriek. En dat is de hiesten van Tretjen hier en Ouder. Die krijgen nou dadelijk binnen. Die mij dus aasten eventueel ik aan de line binnenkomen. Dus net alleen aan de hand, maar ook aan de line. Vandoor met de keuring van de stamboghengsten van 13 jaar en ouder. Aangeboden door V2 Facility. V2 Facility dienstverlening. Ja, het Brabants bedrijf. De hiesten die nou binnenkomen, dat binnen dus de wat al een beetje ouder. En dan mij ze aan de lijn, de eerste dochter dat ik. Waarom is dat? Nou, dat staat in het reglement. Dat hiesten van nou trekken hier, als ze definitief online goedkeurd zijn op hun huisstamelingen, dat ze hun dan hier in een soort van vrije presentatie gaan laten maken. En natuurlijk willen ze straks ik op plaats. Dan moet ze, als ze verder komen, wel gewoon onderhand voorbracht worden. Stel dat van het jaar 2016 kampioen KPS-hengsten voor de Chase in 16, 17, 18 en 19. Kampioen tuig onder het zadel in 2018. 4-maal winnaar van de Silver Bowl. 13 jaar gefokt bij de familie De Vries in Hinderlopen. Bezit van stal Chardon in Jorwet. Zon van Maurits 437. En een sterpreferente prestatie Merrie van Olof 315. Dan een sterpreferente Merrie van Jochem 259. Komt uit stam 15. 7 jaar geleden ingeschreven. Dressuur zware tour met 2 winstpunten. Kampioen dekhengsten. Vele jaren achtereen. Zowel in de ereklasse ook. Hij werd als 6-jarige goedgekeurd. Verdiende zijn aanwijzing voor het Centraal Onderzoek. Door zijn prestaties aangespannen. Was reservekampioen in de Pavel-Vrieselbokaal 7 jaar geleden. Tijdens het CO behaalde hij in het tuig de hoogste score 85 punt. Maar ook onder het zadel maakte indruk met 84,5 punt. In 2020 werd zijn eerste jaargang 3-jarige getoond. Maakte hierin zowel tijdens de keuring als in de ABFP-testen prima indruk. Voor het kenmerk draf lijkt hij zich te ontwikkelen als een van de sterkste verervers. De nakomelingen vallen verderop door een uiterst plezierig karakter. Heeft 3 nakomelingen die kroon zijn verklaard. 2 triple-A-nakomelingen. En hij heeft vorig jaar het nakomelingenonderzoek positief afgerond. Beschikbaar bij stal Chardon in Jorwet. IJsse 489. Hier aan de lange lijnen voorgesteld. We gaan ervan genieten, zo dadelijk muziek. Ja, Henk, IJsse. Misschien wel het tuighinder onder de tuighinders, maar wat zou zeggen? ja, dit is echt een fenomeen. Ik moet nou even denken aan het moment dat er hier toen achterboeten op het concours de Piek van Ries, wat eerst kampioen was. Nou, weer de boetenaarts. En de publiekslieveling bij uitstek. En ik ben heel benieuwd hoe het Jelmer hem hier zien laten kennen. En ik weet zeker dat ze in Hielpen en in Jorwet en ik op meer plekken in Friesland nou extra ervoor zitten gaan om deze eisen in zijn meest populaire discipline tuigen zien te kennen. En natuurlijk de prestaties in de dressuur met Marcia Dijkman, die ben ik formidabel. Maar ja, IJs is beroemd worden in tuig, met zijn baas Jelmer Chardon. En dan is het ook lekker dat hij nog aan Aline komen kan, denk ik. Want dat is voor hem natuurlijker, heb ik het gevoel. Onderhaan is IJs hier op een hiestekeuring, zowel in Ljouwert als vorig hier in Drachten, nog nooit in de heegste regio bedaren, omdat dat net zijn professie was. Zorg eens even hoe er vanuit die voorhand formidabel. Dit is wat wij zien willen bij Fries. Dat er beweegt opwaarts, dat achtergoed sluiten bloedt en hij rent hier werkelijk weer nevens het boekje. Familie De Vries uit Hielp, die zit natuurlijk ook
Ja, in extase denk ik thuis voor de televisie te zien naar die formidabele beelden van IJzer. Hij giet ik twee kanten op. Hij begon linksom en begon toen rechtsom. Dat maakt dus hier omdat het eigenlijk een vrije presentatie is. Als het een officiële rubriek was, zo die het mij telt voor... Ja, natuurlijk worden er straks wel mogelijk twee uitzag die het mij van mij het kampioenschap, maar dan moeten ze weer ondergaan, krijgt als de rest. Om een uniforme kampioenschap mogelijk te maken. Nou, benijd dat hij nog verder komen kan. Dan voor de eerste nog niet. We gaan verder met Vonger, Fjouwers, zo'n 8. En zo hier heeft Hendrik Eppinga ik al. Maar die hiest in een lange lijn. 2020, 13 jaar nu. Gefokt door J. van den Ende in Wezen. De eigendom van de firma J. Schaap en Hendrik Eppinga. Vonger is een zoon van Algert 445 en een stermerrie van Doeke 287. Dan een modelmerrie van de Rijtse 272, komt uit stam 44. 9 jaar geleden goedgekeurd, Z1 dressuur 5 winstpunten. Aangespannen in de limietklasse 10 winstpunten. Vonger is de enige goedgekeurde zoon van Algert 445. Is gefokt uit familie Teeltsen. Overgrootmoeder aan zowel vader als moederszijde is de model dubbel preferente prestatiemerrie Elbricht. Hengst die zich in de verrichtingen toonde als een heel goed rijpaard. 8,5 voor de stap. Door zijn bijzondere afstamming is de hengst met een relatief laag verwantschappercentage. Rond in 2019 nakomelingonderzoek af. En dit zorgde voor een opleving van het gebruik van de hengst door de fokkers. Verraste met uitstekende cijfers van zijn nakomelingen voor beweging. Zowel in de keuringsbaan als in de aanlegtesten hebben de nakomelingen een voorbeeldig gebruik van het achterbeen. Nakomelingen plezierig en een werklustig karakter. Als eerste 2 jaargangen nakomelingen werden 3 merries kroon verklaard en 4 nakomelingen met het triple A-score. Beschikbaar bij Nexion Gaasterland Oude Mirdum. De hengst Vonger 478 Sport triple A. Ja, een beetje wisselende prestaties altijd van Vonger. 2 jaar geleden, in 2020, weer er nog reservekampioen bij de oudere hengsten. Ja. Dat weer wel een opmerkelijke prestatie. Tegelijkertijd in orde hier in de druk wel eens in de eerste ronde de Rietvlijn. Dat betreft wel nieuwsgierig. Voor het eerst nou dus onder lange lijnen, dat mij. Ja. En benijd hoe het daarin presteren kan. En hier stiet hem in elk geval onderscheid door een hele beste stap. Dat zullen we nou net meer, want Hendrik zet hem nou in beweging. En probeert het een zekere cadans op te roppen. Door hele lichte signaal te gaan via die lange lijn. En ik zelf in het tempo van de hingst zo vol mogelijk mee te gaan. Ja, dat is haast dressuur. Het is ook een dressuurhinder, hè? Ja, het is, maar vanaf het begin is het prachtig mooi in balans eigenlijk. Zo staat dat die hinders op deze manier meer steun krijgen en daardoor ik iets verhevener in de voorhand beginnen te rennen. Ik vind dat Vonger een hele beste beurt maakt, ja. Heel acceptabel, maar mooie reale bewegingen uit de voorhand. Zorg eens even hoe linig in die voorhand met name ik. En toch ik dat goed aansluitende en ondertredende achterbeen. Nou net Hudder Hendrik, ja leed, keurig, super. Het front er mooi op. Een topprestatie van Vonger. Ze hebben het wel eens een zweefmoment, maar dat is hier echt te zien, hè? Lees dat eens uit, Henk. Maar ja, dat komt toch door die ondersteuning van achteruit. Als je een hinder van een hand alleen maar voorbrengt, dan heeft het al minder steun. En dan moet het volledig op eigen voeten doen. En nu kan ze toch min of meer wat beter op achterhand zetten. Het juist ik wel, hij rekt hem zo nou dan even aan. Ja, zorg eens even, jongen. Hij komt helemaal omheen, giet prachtig voor van de Groenau. En bloedt heel krachtig dat achterbeen toch ik ben voorbij het voorbeen delt zetten. Het is echt heel knap van Hendrik Eppinga hoe hij hier Vonger presenteert. En zweefmoment maak ik dat Roegwijn vertalen dat ze echt even loskomen. Precies, dat alle jouwer voeten haast even van de Groenau bent. Dat die duurder te zien. Ja, heel best. En verzorgt de dienstverlening van de hengstekeuring. Nou, gaan we dadelijk terug met Epke Fjouwers van Fjouwer. Ja, ik ken hinder die natuurlijk al jarenlang toch wel meedoet. Vaak wel de tweede ronde helpt. En de vaste medewerkers. Dus die komt je nou als volgende dadelijk in de ring. De volgende hengst mag binnenkomen. Ja, we hebben eigenlijk maar 2 groepen oude hengsten mensen. We hadden 3 groepen gehad, maar dat hebben we teruggewacht naar 2. Dat stiert er al voor ingaan. Dat is een mooi beeld. Vlak even daar vanuit de boksen wij dat er voorleid wordt. En dan zie je dat ze daar tussen de green trok komen en dan de bak in rennen.
Jammer. Sportelite Triple A Epke 474, 13 jaar, gefokt door A. Darster in Grollo. In bezit van stoeterij Bobbelstein in Jouren. Zoon van Beert 411 uit een stermerrie van Anton 343. Dan een stermerrie van Rijnse 272, komt uit stam 43. 10 jaar geleden ingeschreven, dressuur ligt de Tour met 5 winstpunten. Epke liet in de verrichtingen veel talent zien als rijpaard. Is een van de weinige hengsten die een 9 kreeg voor de stap. In de Rijnmentproef scoorde hij boven de 80 punten. Hij werd in 2017 goedgekeurd op basis van zijn nakomelingen. Zijn nakomelingen zijn zeer typische paarden met een ruime manier van bewegen. 12 dochters werden inmiddels kroon. En in 2021 werd zijn eerste dochter model. Eerste 6 nakomelingen behaalden het sportpredicaat en 6 triple A nakomelingen. Beschikbaar bij de Nieuwe Heuvel Lunteren, Epke 474. Ja, een heeg, een grut hinderhenk. Ja, enorm. Ze stappen juist daar in de 40. Een hele grutramige hiestik lang. En ik in verhouding toch wel, dat moet natuurlijk in verhouding wijzen. Maar een hele grote hiest, een koninklijke hiest. We zijn een koninklijk stamboek. Ik vind dit een koninklijke hiest. Maar een enorme rasuitstraling. Mooi formaat. Dan kan je mij thuiskomen. Natuurlijk, de leeftijd begint te spreken. Ik in de bovenlijn een beetje bij Epke. En juist ik op zijn manenkam, die valt een beetje naar ben. Die is net meer helemaal strak van boven. Maar dat zul je vaker bij Friese hingsten en hinders die wat ouder worden. Aan de hand gepresenteerd. Toch net aan Anneline, maar aan de hand. Dat mocht wel. Nou, even zien Henk. Nou, dit hinderrint normaliter eigenlijk altijd in de dressuursport op hoog niveau. Ik had een triple E achter zijn namen. En met name Bert Ruiter helle dat ik destijds bij het examen een jongen op een stap, dat is zelden dat een Friese hingst zo'n cijfer op een stap krijgt. Dus jongen even naar de tweede ronde van Epke. Onder het zadel gepresenteerd zien. Epke, de zoon van Beert, Mal Anton. Nou, een acceptabele presentatie, maar ja, dan toch minder spectaculair. Dat ken ik net eens dan Vonger en IJzer. Het verschil weer wel heel duidelijk. Maar daarmee wil aan alle kanten rond volbanden. Zoon van Beert, ik een legendarisch hinder. Ja, juist dat ik waarom een beetje in die ras kan merken. Zorg eens even, de maan die hangt hem nog beneden zijn voorknibbel. Ja, staat bij hem hier steen zo. Beert is ik een hinder met een geweldig behang. Ik een grut hinder. Ja. Hier is Bartele 472 aan de lange lijnen. En Bartele Fjouwers Zandwa is de volgende die erin komt. Ik gewoon de lange lijn. Ja. Bezit van M.J. Heuker uit 1. Zoon van Onne 376. En een ster dubbel A-merrie van Tjerk 328. Dan een ster preferente prestatiemerrie van Anton 343. Komt uit stand 50. Ook alweer 10 jaar geleden dat hij werd ingeschreven. Z2 dressuur 10 winstpunten. In het centraal onderzoek werd de instelling geroemd. In de verrichting valt deze fraaie rastypisch hengst met name op door zijn vermogen tot schakelen. 84,5 punt als startpaard. Bartele in 2017 goedgekeurd. Op basis van zijn nakomelingen. Uitstekende exterieurverver. Paarden met fraaie rastypische uitstraling. 10 nakomelingen kroon. De eerste modelmerrie mocht hij in 2021 verwelkomen. 7 maal sport, 6 triple A-merries. Er werden ook 2 zonen goedgekeurd. Tjebbe 500 en Teun 505. Beschikbaar bij Handels- en Exportstal Heuker BV Zevenhuizen. De hengste Bartele 472. Nou, die is ik in een lange lijn. Dus we zullen zien dat de firma Heuker en Tom Venema die de voorrent. Wat deze Bart leek tot een hele onsprekende presentatie weten te brengen. Marcel Heuker die erachter rent. De Joerdijkse eigenaar die is ik barber in de tuursport. En met name mijn Lutger had er behoorlijk succes aan. Lutger 436. Ik een stamboek Fokhiest. Maar we zullen u bepalen dat Bartele Fjouwers zo'n 2. De zoon van die prachtige rostypische Onne 73.
Mooi front ik. Succesvol ik in de fokkerij. Al 2 goedkeuren zwannen. Dat zei wat over de fokkracht van Bartelen. En ontnota liet er hem heel netjes in met name. En dat zus toch steeds weer, als die hier niet een lange lijn voorbracht worden, dat front. Die houding van de holle mooi op hichten. Een mooie halsgebruik ik en hoe de benen ik deze Bartelen een hele netjes presentatie. Prachtige En presentatie. hinder wat hem toch liep het wel echt beter te vieren in de lange linie dan onderhand. Hele apart, ja. Tuurlijk springt het er wel eens even uit dat mij. Die horen min misschien krijgt de rug justjes regelmatiger. En ik misschien in de achterhand nog even sterker. Maar ik vind dat Bartelen het heel krees docht. Maar de muziek erachter en dan laten die hengsten zich nog beter zien. Wat een presentatie in deze. Schitterend mooi lang behang. Sjog eens eventjes Gerrit Zappen hier voorbij stapt. Nou, het goed is, dan komen er in deze categorie nog 2 hinders voorbij. En de allereerste die we daar joggen, dat is... Dan nu Alwin. Alwin. 4, 6, 9. Als ik dit had gezegd en u was er allemaal bij, hadden we nu alweer een geweldig applaus gehad. Ja, Deze een van de publieksfavorieten. sporthengsten Alwin 469. Reservekampioen oude hengsten 2017. Kampioen oude hengsten in 2018 en 2019. 14 jaar inmiddels. Gefokt bij B.L. Brouwer in Zandhuizen. Eigenaar stoeterij Bommelstein. Exploitatie stoeterij Hemrik en J. van den Broek. Zoon van Velle 422 en een stermerrie van Tjedek 328. Dan een stamboek preferentenmerrie van Oegen 267. Komt uit stand 10, 11 jaar geleden ingeschreven. Z1 dressuur 23 winstpunten. Corrigeerde zich destijds voor het verrichtingonderzoek. Middels een prima presentatie. Werd goedgekeurd op basis van nakomeling in 2016. Hoge fokwaarde voor exterieur. Nakomeling imponeren door een fraaie rastypische voorhand. 16 dochters werden inmiddels kroon verklaard. Afgelopen jaar werden 4 dochters uit zijn eerste jaargang model. 11 nakomelingen dragen bovendien het sportpredicaat. 6 nakomelingen hadden een triple A-score. 2017 werd de eerste zoon van Alwin goedgekeurd. Tide 501. En werd in 2020 gevolgd door Detmer 519. 3 zonen werden afgelopen 2 dagen aangewezen voor de voorrijdagen later deze zomer. Dames en heren, beschikbaar bij de Nieuwe Heuvel Lunteren. De publiekslieveling ieder jaar opnieuw op de KFPS hengstenkeuring. Alwin 469. Nou, we zullen eens even zien hoe Alwin het in deze presentatie. Zullen we eens even zien. Die komt het al even van de vlier. Het is formidabel. Hij davert hier bij u voor de tribune langs. Sjog, die hiest dus even erin klimmen. Het is toch ongekend. Potverdorie. Wat een optreden van Alwin. Fjouwer, zijs Jochen. Geen wonder dat aan de Frieslandhal of het WTC Expo in extase rekken bij San Hiest, hè? Ja, jongen. Hier we het al wat. Al Ja. was er maar een handjevol mensen, maar de het enthousiasme op de tribune, die beweging wordt herkend. Het is formidabel hoe die hiest, met name in de voorhand, excellent optreedt. Laat die zich hier zien. Wat een atleet. Misschien kennen we dat nog even in de vertraging. We hebben het zo heel mooi was om dat even. Met name die voorhand is natuurlijk indrukwekkend. Dus we zullen zien dat dat dadelijk nog te zien is. Alwin bloed even in de ring. Daar is het. Potverdorie, jongens. Maar de volgende komt eraan. Niet helemaal omheen en dan komt er heel reaal uit dat schouder en dan leidt er dat voorbeen finaal uit. Strekt de teensuiger nog helemaal een stukje extra. En ik achterbloed het dan wel redelijk goed bij de les. Prachtig mooi. Reinder mag binnenkomen en Alwin komt zo dadelijk terug. En Alwin mag dadelijk weer in de ring komen. Reinder 452 Sport
dubbel A, 17 jaar. Uit de fokkerij van A. de Boer, Visvliet. En daarom van de familie Bosma, Kollemer-Zwaag. Zoon van Aan 416. Aan de stermerrie van Sirk 326. Moest eens even zien, Gerrit. Prachtige Hier stermerrie van Lutsen ging het hem zo 305. wat op een hoeven. Schitterend. Stam 128. Ingeschreven in 2009. Z1 dressuur, 11 winstpunten. Enig goedgekeurde zoon van Hengst Aan. Wat een rastype. Vader Aan. Nog actief in de dekdienst. Reinder blonk tijdens de verrichting uit als rij- en menpaard. We hadden 80 punten in beide disciplines. Stap en draf vertoonde Hengst veel ruimte, veel tact. Goedgekeurd reeds in 2014 op basis van zijn nakomelingen. Nakomelingen bezorgen hem een goede fokwaarde voor exterieur en sportaanleg. En als sterkste onderdeel de stap. 6 dochters inmiddels kroon. 11 nakomelingen dragen het sportpredicaat. 6 paarden hadden een triple A score. 5 jaar geleden kreeg hij zijn eerste zoon goedgekeurd in Ulbran 502. Beschikbaar bij de familie Bosma, Kollemer-Zwaag, Reinder 452. Ja, dit is natuurlijk een rotplak, zo'n je had zitten om na zo'n imponerend optreden van Alwin in de lange lijn. Nou, maar Reinder hier gewoon een gewoon optreden te maken. Maar eerst al een compliment aan Bosma vanwege het feit dat hij hier excellent voorstiert. Een echte waardige vertegenwoordiger van uw hiesterbestand. Ja, de leeftijd wordt een beetje zwakker in de bovenlijn, dat ken je zien ik. Maar hoe supermooi dipzwart, maar die schitterende lange manen kan. En dan op deze leeftijd nog zou optreden hier in Harig, Joet. Dan neem ik de hoed voor jou, Joet, wat dat betreft. Alle complimenten aan de familie Bosma. En Rob de Bruin die hem hier schitterend mooi voorbrengt. Nou, die kan je in de boezem steken, Henk, als er net een ronde 40 gaat. Die complimenten steen, hè. Ja, wie dan het eerste deel van de oudere hiesten, maar daar hebben we straks 2 delen, daar komt eigenlijk weer om. Maar tussendoor hebben we verschate oorzaken. En die worden eigenlijk even bij jou inlieren terug bed eruit. Voor de zondag van het NK Dressuur, wat op 5 tot en met 8 mei plaatsvindt in Ermelo. Groep hengsten komen terug, ze komen allemaal binnen. We gaan er nog een keer van genieten. Hengsten worden niet op tal gezet, maar pas na afloop van de tweede groep zal Sabine Zwaga namens haar collega's bekendmaken. Het is inderdaad toch een liedje hoor, maar de hinders worden nog wel degelijk weer even naar voren gebracht. Komen al hier nog even weer om, maar we worden nog net op tal zet. Dat gebeurt pas aan het eind van de rubriek die de 2 delen bestiert. En daartussen terug binnen de verschillende oorzaken die wij voor het voetlicht brengen zullen. Dat zullen we dadelijk wel komen, maar in ieder geval de hinders maar nog wel even zien laten. En nogmaals, net op tal, dat gebeurt pas aan het eind van de rubriek en de rubriek is best wel grut, dus er komen haast nog verschillende hinders weer voorbij. Als ik zo goed zie, dan krijgen we nogal in ieder geval een stuk als 6 en misschien nog wel meer die haast in het tweede deel weer omkomen. Maar bij een schitterende parade, als die hiesten zou alle keer rondstappen, zus, het is wel een elite zeilschip van uw stamboek verzeild. En elk had op zijn eigen manier zijn eigen waarde in de fokkerij. En elk had ik zijn eigen fanclubzoek, had ze willen. En binnen alle keer concurrenten van elkaar en toch als het puntje bij het paaltje komt, dan steen ik alle keer bij kleer voor elkaar. Dat vind ik het mooie aan het opereren en het barberwijzen binnen het Fries Hingstenstamboek. Ja, en de hengsten kunnen worden opgesteld. Worden dus niet op tal gezet, dames en heren. Ik haal hier even een lint. Worden wel toegelicht door Sabine Zwaga.
er wordt er even wat oezijn, maar nogmaals net op tal zet. Dus zo is waar. Eerst even oer deze hinders nou. De hengsten die op afstammelingen zijn goedgekeurd en die 13 jaar en ouder zijn. Hetgeen betekent dat ze voorgesteld mogen worden zoals de eigenaar dat wil. En de eerste die gepresenteerd werd, pas IJzer 489. Eindelijk in de lange lijnen, zal je allemaal wel gedacht hebben. Een hele jeugdige hengst nog, goed bewaard. Die misschien in de stap nog even iets meer lengte in de passen zou mogen laten zien. Maar wat liet hij zich in de lange lijnen weer zien als vanouds, hoe hij dat ook op de tuigvelden doet. Geweldig. Daarnaast staat Vonger. Ook een hele goed bewaarde hengst, hard beenwerk, sterke bovenlijn. En een hengst die opvalt met zijn altijd krachtige achterbeen. Een heel goed ritme, ook een hele vlijtige stap. Met een heel resoluut achterbeen. Maar ook in draf weer zoveel balans en veel buiging. Heel goed. Epke, een hele luxe verschijning. Lang gelijnd, veel behang, een prachtig hoofdje. En straalt ook nog heel veel jeugd uit. Epke is een hengst die goed stapt, veel lichaamsgebruik toont in stap. En in draf veel ruimte laat zien. Zou misschien nog iets meer mogen doortreden met het achterbeen. Dan komen we bij Bartelen. Fijn dat hij er weer is. Bartelen met een prachtig hoofdje. Ook weer gezegend met veel behang. Dus volop raskenmerk aanwezig in deze rubriek. Bartelen die heeft een nettere presentatie laten zien. Bleef een beetje in een hoog ritme draven, maar kon nog heel goed meekomen. Fijn dat hij er is. Ja, daar staat hij. Alwin 469. Een hengst die ons weer aangenaam verraste vandaag. Een hengst met veel rasuitstraling, een goede kruisligging. Een hengst die voldoende stapte. En in draf, ja, daar kwam hij helemaal tot zijn recht. Hij was helemaal in zijn element. Had veel vouw in het achterbeen. Had een heel mooi gebruik van het voorbeen. En een mooie opwaartse draf. Ja, dat hier was jongen Henk. Tot slot, Reinder 452. Reinder is al 17 jaar. Zijn manen reiken inmiddels bijna tot op de grond. Hij is in een keurige conditie. En hij liet ook een nette presentatie in stap en draf zien. Nou, zoals aangegeven, we geven zo meteen aan welke hengsten we uitnodigen voor de kampioenskeuring. We laten het eerst even bij de toelichting en ik geef het woord over aan Bert. Bedankt, we gaan de eerronde lopen en 1 hengst die blijft nog even zo dadelijk in de baan. Ja, Henk, het is natuurlijk wel saai. Dit willen we nog net op tal zetten en we krijgen nog een ploeg erbij. Maar als je dan jaren naar de loftuitingen richting Alwin, dan maakt het hier wel een goede kans om een ronde verder te komen. Zo moet je zeggen. Ja, dat zoen je er hartstikke concluderen, bollen en kennen. Ja. Nou, dan komt er nog eens een keer. Sjoch, eens eventjes, daar hebben we hem nog een keer. Nou, Hendrik, kijk, ze zijn eigenlijk allemaal top hier in de lange lijn. Ik dacht even dat Alwin haast door de was komen zo. De top van de KPS-hengsten hier bijeen in deze eerste... Prachtig mooi om te zien. Het elitekorps van uw stamboek. Ik kan net doorzitten. Fenomenaal mensen, wat laat. Ja, en de hinders gaan eruit. Alleen nog Alwin bloot nog even achter. Ik neem aan dat het dan wel het nederige nog zijn voor sil. Dat is voor u zeker even afwachten. En dan nu een heel speciaal moment. Hengsten gaan de baan verlaten. Andere paarden komen zo dadelijk weer binnen. Maar blijven staan is Alwin 469. Dan mag ik de mensen achter Alwin 469 vragen om in de baan te verschijnen. Jaap van der Meulen, Jan van den Broek, Freek de Leeuw wordt vertegenwoordigd door dochter Tineke Vrieso. De Fokkers, Berend en Lutske Brouwer uit Zandhuizen, die zijn er ook. Nou. Stuur komt erbij, lintendames komen erbij. Komt u maar binnen, zou ik zeggen.
en gaan staan bij Alwin 469. Want dit is een bijzonder moment voor Alwin. Nou, je zoon haast maar in conclusie, Luke. En kennen, Gerrit. Alwin binnenhalen. Dat denk ik, maar let hun het maar waan. We zullen maar net voor uw beurt praten. Alwin, ik zou zeggen, kom maar bij staan. Zijt mensen achter Alwin, Jaap van der Meurde, Jan van den Broek. Freek de Leer vertegenwoordigd door dochter Tineke Vrieso. Fokkers zijn er, Berend en Lutske Brouwer uit Zandhuizen. Vragen om binnen te komen, zoon van Alwin, Tiede 501. Meneer de ringmeester, als we zover zijn, dan mag Tiede hier binnenkomen. Als eerbetoon aan zijn vader Alwin 469. John Detmer is helaas niet meer aanwezig, want deze Alwin nakomeling gaat zijn verdere carrière in Mexico voortzetten. Tiede is de eerste goedgekeurde zoon van de exterieurwrijver Alwin 469. Zelf is Tiede door zijn fraai exterieur een opvallende verschijning, ook in de verrichtingen, zeer positief laten zien. Goed gebruik van het achterbeen. 45% van de Verdens maar liefst bekroond met een eerste premie. Tiede 501. Dan willen we graag hebben Hilbrand 525. Dat was een 4-jarige zoon van Hette en een sterk dubbel A-merrie van Alwin. Kleinzoon dus van Alwin. KFPS-hengst Hilbrand 525 komt binnen. Was vorig jaar, in 2021, een van de 6 hengsten die promotie maakte naar het KFPS-stamboek. Allround gebruikspaard, taktmatige stap. De naam aangespannen heeft deze zoon van Hette, kleinzoon van Alwin, veel talent. 4 jaar, prachtige reclame voor grootvader Alwin. En zo wordt de familie groter en groter. Gaan we binnenhalen een modeldochter Sanne TT. Modelsport dubbel A. Z1 dressuur, 13 winstpunten. Sanne TT was al jeugdkampioen op de Fokdagdrachten, algemeen reserve kampioen Fokdagdrachten en reserve jeugdkampioen op de centrale keuring. We zien Henk Hammers hier binnenkomen en die heeft aangespannen Valentine van der Ridderdijk. Onze modelsport triple A-merrie, ook van Alwin, gefokt bij Duiven in Lettinga. Bezit van Jaap van der Meurde, gepresenteerd door Henk Hammers. Valentine van der Ridderdijk, ZZ-man in 9 winstpunten, Z1 dressuur 6 winstpunten. Vele malen kampioen op de Fokdagen. En ook een topreclame voor vader Alwin 469. Modelsport triple A. En dan Sanne TT met Nienke Schrale. Sanne TT, gefokt door GH Timmer en Tiel, ook van Jaap van der Meurde. Z1 dressuur, 13 winstpunten. Als eerbetoon aan vader Alwin 469. Hier de prachtige binnenkomst van die andere modelmerrie van Alwin. Mooi muziekje erachter. Mensen, it's all family. En u hoort het, de Hall of Fame. Voordat deze groep paarden straks weer achter de schermen verdwijnt, vragen we om Alwin even naar voren te laten treden in de spotlights. Alwin 469 Sport Triple A. Streng, doch echtvaderlijke Arse Bauma-formule heeft namelijk uitgewezen dat Alwin 469 zichzelf preferent mag noemen. Mensen thuis, preferent Alwin 469. De publiekslieveling van de Hengstenkeuring heeft zich bewezen als vaderpaard
voor keuring zijn sportpaarden en mag dus vanaf vandaag het predicaat preferent dragen. Detlef Elling, vertegenwoordiger bestuur hier van het KVS, wil graag de mensen naar voren. Achter Alwin 469. Schitterend. Preferent Henk, preferent verklaren. Wat betekent dat? Nou, dat je een bovengemiddeld aandeel hebt in de fokkerij, dat je fokprestaties, dus daar is een rekkenformule voor. En als dan op dat puntentotaal komt daarboven, dan wordt preferent verklaard. En dat leidt ergens in de buurt van 800 en 1000 punten. En wat is dat wurg voor een eigenaar CQ Fokker? Maar liefst 16. Nou, dat is natuurlijk alleen nog maar reclame. Dat is dan 68%. Spreken er Kom je beesten naar beneden ondertussen, die hingen bij mij in het hier. Maar dan kan je beter bij mij hangen. Heb je meer hard vast. Maar Geef je het. daarmee. nee, dat is alleen nog maar reclame. Dat is een bewijs dat die dienst een positieve bijdrage in brede zin, zowel in de mannelijke als in de vrouwelijke Daarbij lijn. heeft Alwin ook gezorgd voor opvolging. Want zij heeft het was van. Dat per 519. Kleinzoon Hilbrand 525. Met bijna 180 dekkingen in het boekje. Want het afgelopen jaar heeft deze kerstverse preferente Henk zelf overigens nog fans genoeg. Eigenaren. Dus net alleen in de nog een boel gezet. fantastisch mooie loop. Net alleen een fantastisch mooi hinder om te zien, maar ook een heel goed vakhinder Henk. Ja, dat blijkt goed, omdat de preferent en relatief jong. Ik bedoel, Tjalla weer toen nog jonger. Maar zowel Tjalla als Alwin, die treden daarmee in de voortprinten van hun voorgangers. Want door de hele historie hebben wij hier niet preferent worden. Jasper bijvoorbeeld, Ja. de king of the stallion. Jasper Trijs zei, zij Ja. is hier vanzelf net meer onwijzig. Je het staat nog wel op een list. Ja. Maar hij zei, Alwin, wordt dit hier 14, dat is relatief jong voor een preferent hinder. Ja, dan ben ik die toch het langer doen. Het is puur een kwestie van punten samelen en puntenbakerskraapje. En de fokkers. En op basis daarvan, volgens die formule die het ontwikkeld is door IJzer Bauma, die Jedder, voorzitter weer van het Friese Tuurvrienden. En ik in de vakkerij die het zie het bestandboek. Ja, de Nou, hier eigenaar. staan we links Rutske en Beert Brouwer. Dan Jaap van der Meulen, de familie De Leeuw. Nou, dan de Hiest Zelts, vicevoorzitter Detlef Ellings. En het is natuurlijk voor een fokker, in dit geval Berend Brouwer en zijn vrouw Lutske. Ik wil een kroon op haar fokkerij. Dat je een hiest hebt die uit jouw lijn komt, die dit predicaat binnenhelpt. Ja, van de vakker is dat de kroon op de werk. Ja, Ook de zonen komen nog een keer voorbij. De kleinzoon. even zijn naar de nijkomelingen die Nienke Skrala onder oren op die schitterend mooie merrie. Tiende 501 staat er nog even. Hinders staan vaak natuurlijk bij dekstations. Hè. Als ze dan één keer goedkeurd binnenkomen, ze op dekstations te staan. Maar ze kunnen bij alle verschillende vakkers waar je komen. Hè. Ja. Er zijn een hele grote Lietse vakkers. Muziek. Er zijn een hele grote Lietse vakkers. Ja, zeker wel. Die één of twee hele goede hinders voortbrengen. Ja. En dat is wat oors dan bijvoorbeeld die grote stoeterij en de grote hengsten hadden, de grote dekstations. Ja, dat kan je net verder Die niet ze vaak keepje of die ze broeken Ja, ja, voor de dekkerij. ja. Maar ja, heel vaak is het ook wel bepaald. Bij komt zo'n hiest te staan. Nou, in het midden van het land bij de firma Volmer. Dus die hiest heeft een enorme kans in de vakkerij. En dat bepaalt vaak ook wel het mooie, het succes. Sanne TT, modelmerrie met Nienke Schrade. Ja, prachtig mooie presentatie. Henk Hammers. Ik weer van de week ik al in actie zeggen bij de tuurcompetitie. Vader Alwin 469. Mijn hinder uit de vakkerij van de familie uit Hartwerd. Familie Duiven. Valentine van de Ridderdiek, een topvakproduct. Van Tiemen en Annie Duiven uit Hartwerd, die maakt het nou even zien met Henk Hammers. Henk Hammers die het wel kennen van de concours in Simmerdij. Toch heel Nederland. In Mexico helaas. Kan er niet bij zijn. Prachtig Maar de mooi. zon is er wel. Tiende 501.
Wat een prachtige reclame voor Alwin 469. Hier is zijn modeldochter. En nu zijn goedgekeurde zoon Tide 501. Mooie presentatie, Henk. Ja, schitterend. Indrukwekkend. Dus toch dat ik al buiten applaudisseren. Dit dat doet hij goed. Ja, dan wordt het bloedje soepen, hè? Wat je Ja. zegt zo, hè. Ja. Dat me er dus net meer bij. Die gaat naar Amerika. Ja. De jongste van de trein die het verkocht is. En dat is dus hier van Alwin. Ja, en nou ja, voor een pad komt dat natuurlijk. En daar vertel ik niks nijs maar dat maar wel wat moeite hier met grote aantal te bevruchten. En ja, dat is natuurlijk voor zo'n populaire dienst ja, heel lastig in Nederland. Hij koest een boekje bijvoorbeeld, op 180. Maar ja, die kon er lang net al gedrachtig krijgen, denk ik. En dat het de talaat dat de eigenaar hem verkocht heeft met Boeteland, dat dekt er volle minder aantal. En dan kan hij heus wel een wezenlijke bijdrage leveren aan de valkerij. Thuis staan achter uw scherm. Nou, Alwin, de Eens met de prachtige bewegingen hebben we krijgen Simon de lange lijnen nou preferent verklaren en mij nog even zijn ereronde meidje hier. 6, 9. Ja, dat is toch wat een oorbeeld dat er een hand voorbracht wordt als ze straks, maar het is aan alle kanten nog wel imponerend. Maar het is, ja, het gaat door een heel soort groen en met name voor het is het, ja, de elasticiteit van Alwin heel duidelijk. Ja, dat is juist wel dat er van achteruit net ondersteund wordt. Nou wordt het wat beter, maar dat er dan toch wel meer moeite heeft om verzameld te blijven. Maar het komt ook door de lengte van de hingst in het zietstik. Proficiat. Ja, nou. Alwin even in het zintje zetten. Ik zo, ja, Mierdema die rint nou de ring uit. En ik neem aan dat hij terug rint naar mijn collega Johanna Brinkman. Maar die vangt hem dat denk ik even op. Zo dadelijk hebben we een hengst op film. En daar gaan we het een en ander over vertellen. Welke taal je verder wil. Ja, het is ja, van der Meulen vanzelf net Jaap Mierdema dat ik per ongeluk zei. Maar die stiert nog wel bij Johanna Brinkman. Ja, van der Meulen. Nou, Oh ja, ik heb er wel Lokweeske. momenten Ja, waar dank u dat- Ja, de preferentverklaring, wat betekent dat voor jou? Dat is heel bijzonder. Je maakt net zo vaak met een hingstpreferent. Dan zou je naar een mede-eigenaar van binnen is het heel bijzonder. Ja. En nou is het zo, kun je misschien heel even uitlezen wat het preferent nou krijgt betekent voor Alwin? Preferent betekent dat hij een stempel drukt in de vakkerij dat er hele goede nakomelingen levert. Ja. Bovengemiddeld. En wat zeggen ze dan nou? Naar de exterieur van de nakomelingen. En wat voor predicaat dat die bij heeft. En hoe wichtig is dat preferent? Wat jekkert het daar? Dit is een stempelhingst, dat moet je het zien. Ik weet niet precies de aantal, maar dat er ben 450 goedkeurde hingsten geweest in de rij van het stamboek van nou 1879. En er zijn 20, 30 preferent worden, dus dat is heel bijzonder. Ja. En hoe bijzonder is Alwin? Die is heel bijzonder. Een hingst die bij zijn leven preferent wordt, dat ben er net vol. De meesten wordt postuum. En hier jou dat een beetje verwachten? Eerlijk zijn we wel. Ja? We wisten dat het een goede voorstel is, dus we gaan een vriend niet het predicaat aanvregen. En dat is echt verlengend. Dat moet prachtig wezen om krek daarbij in de bak te staan. Ja, dat is heel mooi. Ja, wat gaat er dan trojo in? Nou, dat het wel een kroon op je vakkerij is en op je drukte die je altijd door het vlieg gehinderd. Ja, en wat is er een mooi sjenwer, hè? Ja, Krijgt in de dat bak. is nou heel bijzonder. Ja, wat prachtig. En hoe zag je jou nooit de toekomst van Alwin? Hij zal nog een periode voldoende dekken en dan gaat er met pensioen. Dat komt een keer. Hij is 14 jaar nou, dus het houdt een keer op. Maar de komende jaren nog wel de nodige medisch dekken verwacht. En wij kunnen nog even van hem genieten hier. Zeker. Dank u wel. Graag gedaan. Ja, van der Meulen. Ja, Jaap van der Meulen, de oud-voorzitter ik zelf van KFPS, net te vergeten. En ja, de wies mij dit preferent verklaren. U beelden laten zien van de hengst Julius 486. Die is hier niet, die is gefokt en in bezit van de KCF Farms in St. Thomas in Canada.
Mooie beelden daar. Julius behoort tot een van de hoogst-scorende hengsten ooit in het verrichting onderzoek. Onder het zadel en voor de menwagen behaalde hij 89 punten. Terwijl hij voor zijn uitstekende tuigproef een score van 93 punten liet aantekenen. Zijn eerste jaargang 3-jarige liet op de keuringen in de Verenigde Staten een hele goede indruk achter. En er staan nog een flink aantal nakomelingen te wachten op de KFPS-juryleden die dit jaar na 2 jaar stilte weer een trip naar Amerika hebben gepland. Julius 486 heeft een aantal voorlopige kroonmerries. Inmiddels 1 kroonmerrie en 1 nakomeling die het triple A-predicaat behaalde. En met de hengst Edom van Vogt Altena heeft hij in de sport al een fraai visitekaartje afgegeven. Edom werd met Corina van der Bunt kampioen bij de Frisian Talent Cup en reservekampioen bij de Pavo Friso Bokaal. Gestationeerd bij Jack van der Kooi van de KCF Farms in Canada. De hengst Julius 486, 11 jaar. Goedgekeurd in 2015 en 2021 nu definitief goedgekeurd. We hebben de hengsten even in beeld gehad. Filmpje werd gemaakt door Rachel Mulder in Canada. Ja, en mij dat filmpje van jullie is wat natuurlijk toch geen bewegende beelden, maar wat foto's, maar toch wel de moeite waard, omdat er goedkeurd is op Nijkommelingen. Gaan wij verder naar een volgend onderdeel, wat normaal wij hier in de ring plak vinden zoeken. Want Marijke Akkerman zei het al eerder, de meestelijke maat. En daar heb ik oorskier van mensen in het bestuur bij. En een van die mensen dat is Peter Bazuinen. Hij is 8 jaar ponghouder West bij het KFPS. En Aron het is waar hij in het blomke zet. En dat laten wij nog even zien. Ja, beste kijkers, online de hengstenkeuring van het KFPS. En op zo'n online hengstenkeuring altijd bijzondere momenten. Mensen die ze hebben ingezet voor het KFPS, middels zitting hebben genomen in het bestuur, die nemen ook wel eens afscheid weer van dat bestuur. En Peter Bazuinen staat hier in het middelpunt van de belangstelling. Peter had al afscheid genomen van het bestuur als penningmeester. Maar vorig jaar hadden we geen ruimte om Peter daarvoor te bedanken. Gelukkig hebben we dat dit jaar wel. En we gaan het woord dan ook eerst geven aan de voorzitter van het KFPS, Tineke Schokker. Tineke, ga je gang. Dank u wel. Ja, beste mensen, dames en heren. Iedereen die maar naar deze livestream zit te kijken. Een belangrijk moment. Mensen die zich inzetten voor het stamboek zijn belangrijk voor het stamboek. Ik ga niet een heel verhaal houden over wat Peter Bazuinen allemaal voor het stamboek heeft betekend. Want dat zou ik een verhaal van iemand anders oplepelen. En het leek ons veel leuker dat iemand vertelt over wat Peter allemaal gedaan heeft. Die echt met hem gewerkt heeft. En ik geef dan ook heel graag John Boot als voorzitter van de ledenraad het woord. Ja, Tineke, dankjewel. Nou Peter, Bert gaf het net al aan. Het is inmiddels alweer een jaar geleden dat je reglementair aftrainend was als bestuurslid van het KFPS. En we staan hier vandaag in een fantastisch mooie piste. Maar helaas wel in een piste zonder publiek. En we hadden je dat heel graag anders gegund. Maar ja, de omstandigheden die zijn helaas niet anders. En het bestuur heeft mij gevraagd om een aantal woorden tot jou te richten. Naast je drukke baan als bankier bij die Deutsche Bank ben je gedurende 8 jaar als penningmeester bestuurlijk actief geweest voor ons stamboek. En je hebt gedurende die periode de vereniging verder zien uitgroeien en professionaliseren. Je hebt gedurende die 8 jaar een gedegen financieel beleid gevoerd, ondanks verschillende economische situaties. Want er is in die 8 jaar best veel gebeurd. En hiervoor past heel veel waardering. Als aandachtsgebied had je de ledenraad ook in je bestuurlijke portefeuille. En maakte je samen met de voormalig directeur Its Hellinga en ondergetekende deel uit van de commissie Structuur. Gedrieën hebben we ons een aantal keren gebogen over een toekomstbestendige governance structuur voor de KFPS-leden in zowel binnen- en buitenland. En de vele gesprekken hierover die vonden altijd heel constructief en in een hele goede sfeer plaats. En het bestuur heeft ook aangegeven dat dat in 2022 verder vervolg zal krijgen. Het besturen van een vereniging is geen gemakkelijke opgave en kost ook heel veel tijd. En naast jouw drukke baan en ook de eigen paarden
heeft dat onherroepelijk ook heel veel invloed gehad op jouw gezinsleven. En vandaar ook een woord van dank aan jouw thuisfront voor de uren dat zij jou hebben moeten missen. Peter, je hebt gedurende 8 jaar jezelf ingezet voor het KFPS en hebt hierdoor een substantiële bijdrage geleverd aan ons stamboek. Het is mij dan ook een eer en een genoegen om jou te mogen meedelen dat het bestuur van het KFPS heeft besloten jou de gouden KFPS-speld uit te reiken. En Tineke zal dat nu gaan doen. Gefeliciteerd. Prachtige woorden van John Boot, voorzitter van de KFPS-ledenraad. Gouden speld voor de geweldige inzet 8 jaar lang in het bestuur van het KFPS. Opgespeld door de voorzitter van het KFPS, Tineke Schokker. De gouden speld voor Peter Bazuin. Zoveel van jou, zo trots op jou. Zo trots op jou. We horen het. Geweldig veel gedaan. Dat mag gezegd worden. Dames en heren, Peter Bazuinen. En doe ik het even niet, dan doe ik het wel voor jou. Peter met zijn dochters Dominique en Rosemarijn hier aanwezig. We gaan Peter uitnodigen om in de landauer van Augustinus Hoekstra plaats te nemen. Om zo dadelijk een ereronde te krijgen. Met heel veel kijkers achter de schermen. Helaas weinig kijkers hier live. Maar de mensen achter de schermen die zullen zeker meeleven. Peter Bazuinen, 8 jaar deel uitgemaakt van het KFPS-bestuur. Krijgt hier de ereronde in die prachtige opperlandauer van Augustinus Hoekstra. En natuurlijk daarvoor het schitterende Friese paard. Peter Bazuinen, dank voor die 8 jaar. We zijn trots op jou. Trots op jou. En dan gaan die mensen achter uw scherm zwaai nog even naar Peter Bazuinen. Peter Bazuinen krijgt hier de eer die hij toekomt. En van achter de schermen kijken tussen de 200 en 300.000 mensen mee. Hier bij een afscheid als penningmeester van Peter Bazuinen. Met zijn dochters Dominique en Rosemarijn. Prachtig eerbetoon. De gouden speld van het KFPS. Hier overhandigd door de voorzitter Tineke Schokker. En tot slot gaat de landauer zo dadelijk weer de baan verlaten. Dank aan Augustinus Hoekstra voor zijn meewerking. En ik heb nog maar 1 ding te zeggen. Peter, bedankt. Muziek. Kijk ze nog een keer gaan. Geweldige span hier van Augustinus Hoekstra. Geen PD Aaron, geen PD Wart. Van Engsten, Jouwen en Torben. Tot zover deze huldiging. Dank u wel. De keurslaan is weer voor bij. We gaan naar het tweede deel van de oude
stamboekhengsten van 13 jaar en ouder. Ja, en het uitzwaaien van Bazuinen is het weer tijd voor de hinders in de ring. En mij de jachten dadelijk weer om, want we krijgen nu het tweede deel van de oudere hingsten. Ach ja, wat hier we graag Been, nog een keer zien willen, wat hier we graag Jasper nog een keer zien willen. Maar dat zit er net in, die binnen je net meer, die hele oudere hingsten. Maar er is nog wel een prachtig mooi ombad. De komende een stuk als 6, zoals ik nou zie, komen in ieder geval voorbij. En we beginnen volgens mij met Michiel. 18 jaar. Gefokt door Harry en Cecile Witteveen en Carol Witteveen in Brentford. Nederland van de H.J. Mulder. Zoon van Tjerk 328. Een stermerrie van Leffert 306. Dan een stermerrie van Heerke 254. Komt uit stam 103. 2008 ingeschreven als stamboekhengst. Dressuur, zware toer, 6 winstpunten. Goedgekeurd tijdens het eerste centraal onderzoek in de Verenigde Staten van Amerika. Haalde hier een resultaat van bijna 80 punten in alle 3 de disciplines. En werd in 2013 goedgekeurd op basis van nakomelingen. Gunstige wrijving voor exterieur en sportaanleg. Fijne karakter van zijn nakomelingen. Van Michiel werd inmiddels 1 Mary Kroon, werd een dochtermodel verklaard. 8 nakomelingen met sportpredicaat. 1 zoon sportelite en 2 paarden haalden triple A score. Ja. Beschikbaar bij stal Okkema Britswert. De hengste Michiel 442, 18 jaar jong. Ja, Michiel, we hebben krijgen natuurlijk ik al zien de nijkommelingen voor de Landauer eigenlijk. Wat wie dat? Nee, de marathon. De marathonwijn. Ja. De marathonwijn, ja. De Landauer, daar zie je het Bazuinen in. Bazuinen. Ja, Peter Bazuinen in. Ja. Goed. Verschil met de bloem. Ja, zo is dat. Michiel, we zullen eens even zien hoe het hem hier zelf tonen kan in de rubriek Oudere Hinders. Nou, 18 jaar, dat vind ik al een hele respectabele leeftijd. En dat ik dan zo goed de hingsten bewaren had zelfs. Beetje week in de bovenlijn. Maar dat is logisch. Komt al wat slijtage, het achter wat Wat neemt dan sterker werk in de werd. bovenlijn? Want ik zou ze soms Nou, wel... een beetje zonken. Ja, en toch zou ik ze soms wel dieper zetten. En dan denk ik van, dan is het voor je van 18 nog heel knap. Dat klopt ik, als ik wel gelijk hoor, maar ik zou daar toch enigszins wel dat er een beetje trijdelen begint te worden. Dat de verbinding tussen de voorhand en de achterhand, daar middenin, dat een beetje een kracht inboet. Maar ik zou ze wel minder draven van 18 jaar oud. Ze vallen nooit uit elkaar hoor. Maar als je wat die hienstik nog toch bij aanhaken, maar want die spaart hem net. Die broekt hem nog recht, hij rooit ze straks in dat fjouwerspan. En aan is een man die het hindert om te broeken. En net om op een spasje manteldel te zetten. Duidelijk. Michiel, en dan komt Maurits fjouwer in. Als het ware, hij wil in de lange linie. Ja. Hier kijk ik net eens verwachten met Edwin Gotter. De man die hem in Tuur heel succesvol uitgebracht had. TC Visser in Lunteren. Maurits is de zoon van Tjalke 397. Dan een ster aanmerrie van Chris 358. Dan sterpreferent van Jelmer 297. Komt uit stam 27. Reeds ingeschreven in 2007. 57 punten in de ereklasse. 2010, 11, 12 en 13 kampioen ereklasse. Ook nog eens L-dressuur met 10 winstpunten. Goedgekeurd op afstammelingen in 2013. Zijn nakomelingen tonen zich als typisch kinderen van hun vader. Rastypisch met veel bravoer draven de paarden met front. Van Maurits werden 5 dochters kroon verklaard. Er werden 3 dochters model. 15 nakomelingen zijn sport. 3 nakomelingen behaalden het sport elite predicaat. En 5 haalden een triple A score. Beschikbaar bij de Nieuwe Heuvel in Lunteren. Maurits 441. Ja, ik kan hinderen wat natuurlijk heel groot is in de tugerij. Eigenlijk een beetje de voorganger van IJzen, of is ook dat verkeerd? Nou, maar dien verstande dat Maurits die rond eigenlijk hoofdzakelijk in het middenverband in het zuiden. Die doen net maar onder de nationale tugerij voor de CS, maar voor de concourswijn. En dan met name Zuid-Nederland en omstreken. Dus de grote concours hier in Friesland, die er eigenlijk net achter de presence. Nee. Maar de man die hem nou beet had, die reed hem door en die had er een protte succes mee gehad. Een soort winstpunten behellen.
En kampioenschap heb ik op de thuisbasis op het eigen concours in Lunteren van de Nieuwe Heuvel. En nou ja, deze hingst wordt dus ik 18 hier. En ik dacht, zo goed die nog in het front, hoe deftig dat die Maurits nog is en hoeveel actie had er toch nog voor ik lid. En dan kan ik hem nou even achter nog wat beter beoordelen. Nou, dan vind ik dat toch nog heel acceptabel voor een hingst van die leeftijd. Bol is even een pasje wat onregelmatig achter, maar dat mij uit je 18 jaar worden. In de ereklasse. De kerst zijn dat de hingst het klappen van de zwiepen nog heel goed kent. Ja, maar de regelmaat zit er wel behoorlijk in. Hij is heel vast. Hartstikke best nog. Het is toch wel een heel onttrekkelijk onderdeel van uw programma op deze dagen toch altijd die presentatie van die hingsten in die lange lijn. Ja, we weten dat het op de tribunes ook altijd heel goed waardeerd wordt, maar ja, helaas is dat er net. Maar het is altijd wel heel mooi om te zien en dat Inter dan vaak in een mooiere cadans te laten komen. En reageren dit soort hingsten reageert ik heel vaak op de entourage om hen heen. Hè? Ja. Ja, ringmeesters doen dat perfect. En van Maurits gaan we naar, als het goed is, Maurits. Fjouwer, Traison. Oh, Maaien komt eerst nog tussen terug. Ja, Maaien zit er nog tussen terug. Uit stam 8 van Jelle Bauma. Zit van de Iron Spring Farm, Coachfield, USA. Ik 18 jaar oud. Zon van Beert 411. En een sterk referente prestatie Merrie van Goffert 369. Dan een modelsport Merrie van Feitse 293. Komt uit stam 8. Werd in 2007 ingeschreven als stamboekhengst. Z1 dressuur 7 winstpunten. Oudste zoon van de preferente Beert 411, die is goedgekeurd. En hij werd in 2013 reeds goedgekeurd op nakomelingen. Die nakomelingen zijn met name ruim bewegende paarden die opvallen door hun plezierige karakter. Van Maaien werden 3 dochters kroon, 2 model, 6 nakomelingen dragen het sportpredicaat, 1 nakomeling in sport elite en 3 paarden werden met een triple A-score beloond. Beschikbaar bij hengst Rodé, Bosma, Kolmer-Zaag, de hengsten Maaien 440. Ja, er wordt altijd van alles zijn hoe die hingsten, Henk. Onder andere van de kwalificaties, hoe het ze vererven en wat voor merries eruit kwamen binnen. Zeg. Maar dus weet ik altijd naar de stam. Dus het stamnoemer, wat houdt dat in? Nou, uw stamboek kent meer dan 250 stammen vanaf het begin van de registratie in de fokkerij. Dan hebben we het door 1880, hè? Ja, en dan hebben we uw stamnummer 1 en deze hier, die komt uit stamnummer 8. Dat is al een vrij oude stam uiteraard. En daar is Maaien dus één van. En stam 8 kenmerkt zich toch in, dus die werk willen binnen. Want die komen uiteindelijk bij de Bauma's, zeggen we dan hier in Friesland. En deze is Fok Royelle en Anneke Bauma van Jedder, Idaard en Sint-Wurg-Wen achter in Nederland. En die is nu in Amerikaanse hand. Heb ik kan overleren in Amerika stier te dekken. Maar is nu wederom in Heiteland. En is verhierd aan de familie Bosma. En ze nou het wel grappig even. Sabol, Gaatse Bosma die hem nou voorbrengt. En naast Rob de Bruin die het overneemt. Die gaat beide seizoen. Om het Friese karakter van het voorbrengen even te benadrukken, denk ik. Liep het mij net makkelijk om op te draven. Ik hoorde net op rennen vroeger, maar ze zijn prachtig om te zien. Ja, maar dat valt niet daar. Ik heb wel om te draven, ja? Allebei de Nijsker jongens, nou in beeld. Ja, schitterend. Rob de Bruin, helemaal apart uit Frankrijk om je deze hingsten mij te presenteren. Nou moest even zien hoe het Rob uiteenzet. Hij begint zelf ook even in die cadans te bewegen. En als dan het hinder in één keer in die goede balans leidt, dan bezie ik het erop om hem in balans te houden. Ja, nou gaat het even te hut. En nog even in draf. Hier is hij nog een keer. Maaien 440. En dan kan je de leeftijd toch bij Maaien een beetje meer zien aan de prestatie en de presentatie met name. Met name minder nadrukkelijk, hè? Ja. En dan Maurits 4-3. Nou, dan komt Maurits Fjouwertrij zo aan die krekkel aankondigen. Die komt nou de ring binnen hier achter Maaien. Die stiet hier nog vlak voor, dus ben ik een beetje in oerconditie, vind ik persoonlijk. Zoon van Ulbert 390. Een sterk preferente Merrie van maar daar gaat er bij mij op. Oerconditie. 303 komt uit de bekende stap 50. Ingeschreven in 2007. Ereklasse 101 winstpunten.
2009 kampioen Klavertje 3. 2011 en 2012 winnaar van de provincie Frieslandprijs. En in 2013 kampioen dekhengsten. En in 2014 kampioen ereklasse. Wat een lijst met prestaties. Daarnaast ook nog Z1 dressuur 6 winstpunten. 2013 ingeschreven op basis van afstammelingen. Rastypische paarden die goed kunnen bewegen. 5 dochters verdienen het kroonpredicaat. Terwijl Maurits 1 modeldochter heeft. 10 nakomelingen hebben het sportpredicaat. Er zijn sportelite 3 paarden en 7 paarden verdienen een triple A score. In de mannelijke lijn speelt Maurits 437 een opmerkelijk sterke rol. 4 zonen goedgekeurd. IJs 489, de viervoudig Nederlands kampioen. Marcus 491, qua fokwaarde de lijstaanvoerder van alle KFPS-hengsten. En de viervoudig hengstenkeuring kampioen Jurre 495. Bij de laatste lichting jonghengsten melden zich zoon en verrichtingstopper Faust 523. Wat een succes voor deze hengst in de fokkerij met 4 goedgekeurde zonen. Beschikbaar bij Handels- en Exportstal Hukker BV in Zevenhuizen. Maurits 437. Ja, indrukwekkende nakomelingen, Henk. En ik vind heel opvallend hoe jeugdig dat deze hingst nog ondocht. En hoe... Ja, want dit is toch ik 18 hier? Ja, nou ja, dat moet er nou weer aan deze meid. Ja, maar dat zou Ruud dat rekenen dan, hè? Ja, maar goed, daarnevens vind ik dat er een ontzettend goed bewaren had. Een stukje dwarsomheid straalt er van deze hingst uit. Hij giet je nog roen als een betrekkelijk jongachtig hinder. En dat is dan wel een extra kwaliteit. Want dat is dan wel een beetje een probleem bij de fokkerij van u. We hebben een hele soort hinders die toch vrij jong al wat oud onderdogen. En dat is bij Maurits totaal geen sprake van. Geweldige prestaties in het verleden. Het natuurlijk met Willem Bester in de toersport een soort succes had. De laatste lichting jonghengsten meldde dus zijn zoon en verrichtingstopper Faust 523. Prachtige presentatie van Maurits 437. Inderdaad, ja. Ja. Fjouwer Zwan in de fokkerij, die tik nog toppers binnen. Jurre, 425. IJzen, ja. enorme toppers. Nou, Heidse Fjouwer 25. Ja. 20 jaar nu. Gefokt door mevrouw G. van der Weer Jellema in Tijnje. Bezit van A. Bot en A. Zwaagman. Zoon van Jasper 366. Dan een modelpreferent en prestatiemerrie van Riepke 321. Een modelpreferente merrie van Lute 304. Komt uit stam 115. Ingeschreven in 2005. Grand Prix dressuur. Maakte met Marcia Derkman deel uit van het Nij Grand Prix team. Wist in 2010 al het nakomelingonderzoek positief af te ronden. Nakomelingen jeugdig ogende paarden die goed kunnen stappen en draven. Hoogsterpercentage van ruim 45%. 11 dochters werden kroon verklaard. 2 model. 18 nakomelingen hebben het sportpredicaat. 1 nakomeling verdiende, net als Heidse zelf, het sportelite predicaat. Inmiddels heeft Heidse ook de eerste hengstenmoeder geleverd. En is de grootvader van de in 2019 goedgekeurde hengst Arend 515. 20 jaar, de kampioen hengstenkeuring 2008. Heidse 425. Mooi. Ja, nou gaan we het echt hoe serieuze leeftijd. Ze staan er gewoon naast nog de oudste hingst van dit hier, maar de oud-kampioen uit de 15 jaar in. Heidse. Had dan nog maar een jeugdige uitstraling, vind ik, op een nij. Hè? Dat geldt eigenlijk voor deze hengst ook. Mooi dat hij erbij is, zou ik zeggen. Hè? Dat hinders van die leeftijd je winnen. Nou ja, dat blikt ik altijd wel weer op de keuring in Lauwert. Achterlezen die hier dat zo'n hingst in de baan komen, dan giet het toch een schok van herkenning door de zaal. En mensen die genieten er ontzettend van dat ze die hingsten op deze leeftijd nog een keer bewonderen maken. En natuurlijk ik bijzonder succesvol in de sport. Bert de Ruiter, Helle dat ik al even om en Marcia Dijkman. En zeker nog Van Weerde in de fokkerij. Nou, zorg eens even hoe die er nog lekker opkletst in deze presentatieronde. In een lange lijn, mooi ondersteund door Gaatse Bosma.
En Rob de Bruin die zal dat voortzetten in de tweede omloop, denk ik. Zet hem iets meer op de achterhand. Kijk hem nog eens in de En baan. die dan op zijn scariontjes. Mooi in het frontik, mooi rug. In de wendingen probleemloos eigenlijk, mooi in balans bloeien. En toch ik nog heel linig in de voorhand. Achter goed bij de les. Ik vind het formidabel voor een hengst van 20 hier. Die is de krekko die wat werker bovenlijn. Dat is hier ik wat meer te zien, denk ik. Hè? Ja, dat is puur de leeftijd op een gegeven moment. De laatste. Nou, dan krijgen we nog de oudste van alle jaar. Uit 2000 aan. 22 lentejong. Gefokt bij R.J. Veldman, Suameer. Bezit van Emilie Bosma, Kollemerswaag. Zoon van Abe 346. En een stermerrie van Jurjen 303. Dan een stermerrie van de hengst Wessel 237. Komt uit stam 44. Werd goedgekeurd in 2003. Z1 dressuur met winstpunten. Aan 416 is via vader Abe en grootvader Jillis. De derde generatie hengst uit de mannelijke lijn op het bedrijf van de familie Bosma. Werd in 2007 ingeschreven op basis van nakomelingen. Dat zijn royaal ontwikkelde, mooi opwaarts gebouwde paarden met een lang voorbeen. Stap zeer goed. Mannelijke lijn van aan wordt voortgezet via zijn in 2009 goedgekeurde zoon Reinder 452. Ja. En daarmee de vierde hengst in de rechtstreekse lijn op het bedrijf van de familie Bosma. En via Reinder werd in 2017 met Ulbran 502 de eerste kleinzoon goedgekeurd. Van aan werden 2 merries model verklaard. 11 nakomelingen dragen het sportpredicaat. Beschikbaar bij de familie Bosma, Kollemerswaag, aan 416. 22 jaar. Ja, Henk, 22 hier. Ja, krijg als beend, de oud-kampioen ik, die er verleden dier naar Wolvier valt. Volgens mij weer 2 jaar alweer. En Jasper, ja, misschien wel de populairste hengst ooit, 366 uit 1994, die ik nog jongen ha. Maar dit hier binnen die er net meer. Dit hier is aan de oudste uit 2000 en ja, hoe staat erop? Ja, ik vind ten eerste dat het er super voor staat voor een hengst van die leeftijd om die nog in deze conditie te laten. Daar hebben ze alles aan dingen te achterlezen de weekend. Ze weten natuurlijk zelf ook dat er hier het oudste hengst is. En daar hebben ze denk ik extra zwaar in kunnen bestegen. En als dat juist naar de leeftijd, dan vind ik dat het ik nog heel netjes docht hier in de baan. Je kan er net meer een heel spectaculair optreden van zijn hengst verwacht je nog aan. Maar toch... Ja, we hebben dan toch een handzoeien zitten, hè? Ja, dat is een keuze die ja. Ah, dit is toch bijzonder, dames en heren, op de leeftijd van 22 jaar aan 416. En heel rastypisch nog, maar een prachtige raskenmerken van die lange manen en die mooie zwieren stut. Mooi sprekkend holtje. Ja, dat verdient het alle waardering voor de familie Bos, maar dat ze toch deze hengst nog even snel laten. Mooi dat het er is, want er bent toch ook een hulper die er net binnen, die er aanmeldt. En fijn dat zo'n hengst hier dan al is. Dat alleen al is de waardering waardig, hè? Vind ik wel. Ja. Ja, dat betekent in principe dat we nou de eerste rubriek gaan en dat ze alle jaar nog even rondkomen uit de eerste ronde en uit de tweede ronde. Nou, we zijn al uit de... Per paard 2 VIP-tickets aan. We zijn al uit de eerste ronde dat Alwin natuurlijk nogal wat loftijd kunnen krijgen en die zullen er mogelijk wel eens bij zitten kennen. Maar ja, waar we het dan ten eerste maar we zien dat ze is. Ten tweede is het natuurlijk nog de vraag wat er dan eventueel nog meegiet naar een finale ronde daar. Er zijn toch heel wat kandidaten voor. We zullen zien wat de jury er van vindt. Die eerste 2 binnen en ik neem aan dat ze er dadelijk alle jaar achterom komen. Het zou natuurlijk ook nog bij ze kennen dat ze ook gewoon een stukje zwaarder omwijzen. De tijd zult leren. Het is in ieder geval heel mooi om ze alle te zien, deze hengsten van leeftijd. De eerbiedwaardige leeftijd. En vaak nog ook griezelijke mooi. Helemaal, ik werd daar red voor zijn keuring, want die wil ik bij het heng, daar wil ik het nederige werk in stutsen. Tuurlijk.
elk doet zijn uiterste best om de hingstjes zo optimaal mogelijk zien te laten. En het bloedt natuurlijk alle keer een lust wat tegen om deze leeftijdscategorie, om die nog eens even weer te zien in zijn totaliteit. En dan zul je hier dan natuurlijk wel eens wat dingen dat je zegt, ja, nou kun je zien dat er wat ouder wordt. Als het dan gaat over het exterieur. Het model zat er dan voor is, jongen. Of het gaat over de manier van bewegen. Daar kan je wel van mening over verschillen. Toch kan Hingsten best lang mee, hè? Jazeker, ja. Ik bedoel, Ulke het dan krijgt de trieter net helpen. Want ik weet wel dat ze van Omroep Friesland dwanden weer mij een documentaire die collega Albert Jensma, die hier daar een heel mooi concept van betocht. Maar ja, dat zou uitziet waar het Ulke trieter was. Maar ja, het krijgt net. Maar als je dan 29 hier bent, dat is voor een Friese hingst uniek natuurlijk. Ja, hè? ja, dat is echt een hele serieuze leeftijd. Ja. Jasper die je net is, maar die er nog wel recentelijk, die is natuurlijk ook van 4 van jongen, die wordt nou 27 hier. Ja, dat is gewoon bij wat dat nog niet, maar eens even zien wat Gerrit, hè. Want ja, dat bloed natuurlijk uniek, dat we die jarenlang in Lauwert bewonderen konden. Ik show je nou dat de hinders uit de tweede ronde eigenlijk binnen. Ja. Ik ben benieuwd dat die uit de eerste ronde er ook nog komen. Nou, ze doen het toch per groep, hè? Dat ken ik. Ben jij het? We zullen jaren van Sabine Zwager. Ja, dankjewel. We zullen deze oudste hengsten van ons stamboek nog even één voor één toelichten. En dat doen we gewoon weer op stamboeknummer Michiel 442. Ja, het is dat hij wat grijs boven zijn ogen heeft. Anders zou je zeggen dat hij nog een stuk jonger was. Prachtig hoofdje. Een hengst die actief stapt en nog goed over de benen draaft. En dan Maurus 441. Je ziet Edwin al glunderen als hij Maurus in de lange lijnen voor mag stellen. Dan denkt hij met weemoed terug, denk ik, aan de momenten in de tuigenrubrieken. Maurus die weer imponeert met een mooi front. En in de lange lijnen weer laat zien met een heel mooi voorbeengebruik dat hij er nog steeds toe doet. Dan Maaien 440. Het is traditiegetrouw dat hij voorgesteld wordt door Rob en Gaatsen opklompen. Een hele prestatie op zich. Maaien die heeft een mooie galopade laten zien. En dat was een hele sterke punt vandaag. Dan Maurits 437. Een hengst die nog veel jeugd uitstraalt. Een hengst die ook nog over hard beenwerk beschikt. Heeft al heel wat kilometers gemaakt. En die heeft zich hier nog uitstekend gepresenteerd. En dan de twee oudste van deze rubriek. Heidse 425, 20 jaar. Het is een hengst die een fantastische piaf liet zien net. Hij laat zien wat hij... en als hij dan een beetje verruimt en in zijn gewone draf komt... dan doet hij toch een beetje aan zijn vader Jasper denken... die ook op de hoge leeftijd nog een goed achterbeengebruik laat zien... en nog een hele goede presentatie neer kan zetten. En tot slot... aan 22 jaar. Nog een hele goede bovenlijn. Een voorpluk die bijna net zo lang is als zijn manen... Een paard dat nog heel goed in het model staat, een langgelijnde hengst, modern. En dat te bedenken dat hij dan 22 is. Diep respect voor deze hengst, dat hij er nog zo keurig bij staat. We hebben 2 groepen 13 jaar en oudere hengsten gehad. We gaan 2 hengsten uitnodigen voor de kampioenskeuring. En dat zijn Alwin 469 en Vonger 478. Ja.
Alwin Twee hengsten door Fjouwer 6 9 en Vonger Fjouwer zo'n 8. Een beetje nevens verwachting, denk ik, Henk. Hè? Ja, klopt. De twee die toch hun beste zien liet nu de eerste groep. Van deze topgroep hengsten. Ja, En, mijn afstand. Ja, en die zullen we dus ik achter waarom. In deze groep zie je het er net maar niet bij. De echte oudste groep die er nou bij mij gaat naar de hele finale. Dus Alwin en Vonger, die zullen we in de rin van de dij waarom. En ja, dat is wel mooi om Alwin nog een keer te zien. Denk, dan mij zo over stink ik net weer in de lange lijn. Nee. Dan met zo'n haan. Klopt, dan wordt het verhaal toch bij Roos, denk ik. Hè? Ja, dat is toch wel zo van ze mij vrij op die leeftijd boven de trekje. Ja. Mij zie je vrij kiezen en mij zijn lange lijn. Maar of we straks verder gaan in het verricht van de wedstrijd, dan mij ze net meer in de lange lijn. Dat kan een nadeel zijn, lieke Ja, mij. ja dat zou samen kennen. Hè? Dus wel heel nadrukkelijk een andere manier van voorbrengen. En ik snap ik wel dat je deze hingsten, dat je hier net meer in selecteren voor zo'n groep van midden. Want ja, dan mag je hem in de eerste ronde ervoor dadelijk al uitsturen. Ja, dat is eigenlijk ik best sneu dan. Ja. Ja. Alwin en Vonger. Ja, tot zover deze tweede groep oude hengsten. We gaan een filmpje starten en ik wil graag in de piste uitnodigen Harry Draaier en Jaap Boersma. De voorzitter zal er ook bij komen. En weer een bijzonder moment op deze online hengstenkeuring van het KFPS. Veel mensen kijken vandaag naar de beelden, gebracht door Omroep Friesland. Dat doen jullie fantastisch. We zien Tineke Schokker hier binnenkomen, onze voorzitter van het KFPS. Met Harry Draaier en Jaap Boersma. Gaan ze even opstellen hier. Hartvoorzitter en jurylid. Henk. Ja, dat doet mij heel goed, want ik heb met beide man in het bestuur van vakvereniging Blauwhoes zitten. Ik ben blij dat ze hier binnen. Legden Harry Draaier en Jaap Boersma hun ziel en zaligheid in de fokkerij van het Friese paard. Toegewijd, gedreven, buitengewoon deskundig, verdienen ze alle lof. Vandaag is het moment om ze in de schijnwerpers te zetten. Jaap en Harry zijn in 1982 begonnen als jurylid. Beiden zijn afkomstig uit het fokgebied Blauwhuis. Jaap groeide op met de Friese paarden. Het fok tot de dag van vandaag met zijn lintjesstam. Harry komt uit een KWPN-nest, maar heeft inmiddels ook een Fries paard. Via het jureren zijn ze opgeklommen tot inspecteur van het stamboek. Dat was een stevige klus, vooral omdat ze het in hun spaarzame, vrije uren deden. Harry combineerde het met zijn baan als schooldirecteur. Jaap werkte bij de Rabobank. Niet alleen in Nederland, maar ook in het buitenland. Vooral na hun pensionering keurden ze paarden. Het waren memorabele reizen. De laatste jaren vormden ze samen met Frank Jespers als 3-eenheid de hengstenkeuringcommissie. En neemt Harry als voorzitter altijd deskundig het woord. Het is een gewichtige taak om het Friese paardenras te helpen verbeteren en de inteelt niet te hoog te laten oplopen. In al die jaren keuren hebben ze het Friese paard luxer en beter bewegend zien worden. Het is prachtig om daar een bijdrage aan te hebben kunnen leveren. En we zetten de balhoed af voor Harry en Jaap. Applaus! Ja, Henk, twee mensen die het belangrijk was binnen het KFPS. Belangrijk voor het hele Friese stamboek. Juryleden, voorzitter, noem maar op. Nee, maar dat klopt helemaal. Bloemoren daarbij. Ze hier gewoon wij, wat de affaire Boet net spelen hier, ik nog die vermoedelijk als jullie. Maar dat het nogal wat stap op mij en dat het er ik in resulteert dat de beide mannen eigenlijk bedankt binnen en toch bloei ik van mij. Ik zei beide een onuitwisbaar oordeel leveren aan de vooruitgang bij het stamboek. Ze hebben er jaren hun vrije tijd aan spendeerd. Net alleen op binnen het stamboek, maar ik ben de vakvereniging Blauwhoes, weet ik het ze straks al even over hier. Ik vind ik net meer dan terug. Geweldig bedankt voor dit cadeau.
Ik zal het kort horen. En ik heb dacht, ik doe het in het Fries. Want er zit hier een batterij om vertalers. Dus dat komt de verantwoorde oer. Ik heb bijna 40 jaar in de baan staan. Maar een verschrikkelijk soort plezier. En het is te danken aan al die juryleden, waar ik maar gehoord heb. Van Hendrik Draaien, de oud-inspecteur. Tot aan Manuel Gasseling, een van de jonge inspecteurs staat. En er alles wat er tussenin zit. Geweldig bedankt voor die plezierige samenwerking die we altijd hand hebben. En dat ken ik zeggen, richting de voorbrengers en de trainingsstal. Maar bovenal wil ik mijn gezin bedanken voor de tijd die ik kregen. En met name mijn vrouw Jannie, dat ze altijd zoveel geduld hier om mij gaan te laten. Zij verdienen het meeste. Mijn dank daarvoor. Dank u wel. Een prachtige woorden, Jaap. Heel mooi sprutsen. Ja, in eerste instantie begin ik ook mee om dank te zeggen voor al de gesproken woorden die hier zo net zijn gevallen. Maar ik heb er wel even, want een afscheidswoordje voor mezelf, daar heb ik ook om gevraagd. Want ik ben heel eerlijk, ik sta hier wel met gemengde gevoelens. Want mijn mooie reis met het stamboek, met heel veel hoogtepunten, daar is vorig jaar een abrupt einde aangekomen. Dat was niet de bedoeling. Maar goed, het afscheid is nu daar. In eerste instantie wil ik van de gelegenheid gebruik maken om als oud-voorzitter van de Hengstencommissie een woord van dank uit te spreken naar Jaap voor zijn collegialiteit en het onscherp houden in de besluitingsvormen. Jaap was de man van de regels en de reglementen. En natuurlijk een woord van dank aan Frank Jespers. Hij is er vandaag helaas niet. Het was gewoon met hem fantastisch werken. We zijn hem heel veel dank verschuldigd voor het delen van zijn kennis over het bewegingsmechanisme van een sportpaard in het algemeen. We hebben ons voordeel daarmee gedaan. Frank, dank voor je tomeloze inzet, je ontzettend veel tijd die je aan besteed hebt. Je had een ander afscheid verdiend. Chapeau, Frank. En uiteraard ook dank aan de verschillende teams in Exlo onder leiding van Koos Naber. De samenwerking was gewoon altijd top. Maar ik neem ook afscheid als inspecteur. En er gaat mijn dank uit naar de fokkers, de hengstenhouders en de trainingsstallen, maar vooral ook aan de voorbrengers. We hebben met z'n allen vaak strijd moeten gevoerd. En de emoties die liepen ook soms heel hoog op. Sommigen hebben mij regelmatig achter het behang willen plakken. Emoties, maar het is altijd weer goed gekomen. Dank en respect. En ook de mensen van het kantoor wil ik graag bedanken. En met name Annette en Treini, want daar heb ik in de loop van de jaren het allermeeste mee te maken gehad. Last but not least, ook dank aan de oud- en de huidige inspectieleden. En natuurlijk aan het gehele jurykorps. We hebben prachtige tijden met elkaar beleefd. We hebben heel veel discussies met elkaar gevoerd. We hebben emotionele toestanden en omstandigheden met elkaar meegemaakt. Maar altijd stond een goed en plezierige samenwerking voorop en dat heeft er ook niet onder geleden. In het keuren stond mijn onafhankelijkheid altijd voorop. En om die onafhankelijkheid, waar ik zeer veel prijs stelde om dat te doen, daar had ik een zin voor mezelf bedacht, een regel, en die was: tijdens het keuren ga ik om met mijn vijanden en niet met mijn vrienden. Helaas was er vorig jaar een klein groepje leden die blijk gaven dat ze uiteindelijk heel moeilijk konden omgaan met die houding van onafhankelijkheid. Dit heeft de K van Koninklijk toen ook verbleekt, laten verdwijnen. Maar nu is het de taak of zaak om samen met het stamboek en de leden om die K
van Koninklijk weer kleur te geven. Gewoon weer dik gedrukt te krijgen. We zullen niet alleen respect voor elkaar moeten hebben, maar we moeten ons ook houden aan de afgesproken spelregels die binnen de organisatie van het stamboek gelden. Houden aan de rol die is toebedeeld. Op die manier kunnen wij de inteeltproblematieken aanpakken. Daarbij openstaan voor nieuwe ontwikkelingen en inzichten. Het zal mezelf niks verbazen dat onze gesloten fokkerij in de toekomst nog wel eens ter discussie kan komen te staan. Om die inteeltproblemen het hoofd te bieden. Een taak voor de Fokraad. In dit kader zullen wij Its Hellingers wetenschappelijke benadering van de fokkerij nodig missen. Hij heeft ons in het paardenland daar wel mee op de kaart gezet. Maar ook hierin ligt er een taak voor de Fokraad om daar een leidende rol in te spelen. Een hele uitdaging, maar altijd weer met respect voor elkaars mening. En met veel belangstelling zal ik deze ontwikkeling blijven volgen. En ik hoop daarbij van harte dat het Friese paard zich als gebruiks- en sportpaard zal blijven ontwikkelen. Dank, het gaat u allen goed en ik sluit af om de jury van vandaag voor de rest van de dag ook veel wijsheid toe te wensen. Dank u wel. Ja, Henk, daar zit toch het nederige zeer, kunnen we vernemen. Er is natuurlijk nogal wat trammelandwest binnen het bestuur, binnen die directie van het KFPS. Wisselingen van de wacht. Het hulpbestuur is uittreden. En we hebben een nieuwe directeur. Dus wat dat betreft is er nou wat verhoren. Dat zit dus ook duidelijk nog wel bij Harry Draaier. Ja, die heel duidelijk te werden. En ik word begrijpelijk. En ik snap, ik ken zijn gevoel, ik word voor een groot pad, kan ik heel goed volgen. En ik ben toch heel blij dat ze hier goed stenen om deze hulde toch nog voor hun inzet, meer dan 40 hier, om die in ontvangst te nemen. Ja, dat is natuurlijk wat Marijke ik wel voorstelt. Die zei, ik ben een mens, ik wil dat iedereen die dienstelijk west is voor het KPS, dat die ik voor het voetlicht komt, dat deze dagen binnen een aantal van deze mensen. Maar goed, we komen wel uit een periode van pine en strijd en oneenigheid. En ja, dat is toch even met die jaren bij Harry. Dat is nog net, dat is net in de korklijn zitten. Dan. Dat kost het nog wel even een periode voordat dat een plakje voelt had, denk ik. Ja. Nou, en mij deze huldiging, of Oski eigenlijk, van Harry Draaier en Boersma komen we aan het eind van het Maasprogramma. En dan gaan we even naar een net al te lange pauze, maar het zal ongeveer een jaar worden. Maar voor pauze voor thuis natuurlijk eigenlijk helemaal net, want we hebben prachtig mooie filmpjes klaarstaan. Allereerst een weeromblik op de oranje van de Hienstekeuring. En ja, dan hebben we gelukkig die volpakte tribunes weer. Het komende jaren kan je Dennis en ik zou zeggen een soort willen ermee. Nou, ze staan er gewoon weer hoe het maakt. Ja. Algemeen kampioenschap 2015. Loopt in ieder geval opmerkelijk rustig. Ja, apart hè? Ja. Op de spanning neemt nota hè? Dat het naar het absolute hoogtepunt, hoogtepunt van deze dag gaat. Hessel. Nou ja, het betekent eigenlijk ook voor de gebroeders van Maan dat ze hier twee easy in vuur hebben. Hè? Norbert en Hessel. Hessel wel op 480. En wel een prachtig vaderpaard. Om die term nog maar weer eens even... Heid en zoon. Ja.
beweegt toch heel best, hè? Ja. Nou, en toen waren het nog Halverwege het algemeen kampioenschap nog 2 Tjalle, denk ik nou. Wat een spanning hangt er in de lucht, mensen. Ja. Wat doet u geweldig mee. Ja. Zullen we nog even naar Hessel? Toch heel krachtig en uitzoekend in mijn beleving. Ja. Maar dat het genoeg wijze zal om een rol te spelen in dit kampioenschap. Maar beweegt toch wel maar een hele mooie regelmaat. Ja, met de Cliché met de Kosthaal was kom je net z'n vier. Nee. Ja, wat Tjalle. Nou, die mij nog een keer verrassen, dan had hem al klaar. Ja, dat zou kennen, hè. Want ik heb hem nog net teruggekregen, hè. Dan moet het nou wezen, hè? Die lange zijde. Het ontrent me voor een verhitlingspietje. Nou, Norbert had een ideale positie nou, hè? Als laatste. Ja. Als Norbert ik maar een beetje in de buurt komt van wat er in de laatste ronde hier, denk ik. Ja. Nou ja, we hebben al verschillende keren gememoreerd dat dit hinder en met name ik, de familie van Maan, heel goed bieden om te pieken op het juiste moment. En dat maakt zo wezen. Ziltje. En toch proef ik een verwachting hier in de hal. En dat ze hem eigenlijk allemaal wel bij kunnen. Nou wel. Ja. Ja, jij er net of net, maar toen weer de sympathie toch wat minder. Maar ja, als een no balsen shot. Dat is weer dat prachtige beeld. Even een liedje correctie achter, maar hij doet onmiddellijk weer in het goede ritme verder. En ze mogen winnen, alle vier. Ja, ik zeg net dat het zo wordt, maar ik kies wel van Norbert. Ik sluit me er weer aan. En, maar de eigenaar in beeld. Dames en heren. Maar de fokker in beeld. Hij is misschien, eigenaar, toch? Voor ons Eigenaar en fokker. Kampioenschap Jan van der Zee. Ja. Die hengst die ons de meeste, met name de draf, de indruk heeft gemaakt. En dat is Johannes. En reservekampioen, dames en heren. Die een hele mooie presentatie heeft. Hij verslaat zijn vader, Hessel. Henk, wij kunnen hem mee ophouden. Dat doe ik. Johannes wint het. Hessel wordt nummer 2. Uit de categorie jongere hinders. Nummer 1 Johannes, algeheel kampioen. En Hessel, ook in die categorie jongere hinders. Reservekampioen nummer 4-8 8-0. Tranen in de ogen komen ze binnen. Dames en heren, dit is het moment. Dit is het moment. Ja. Liet ik hele sterke momenten zien. Heel elastisch het totaalbeeld. Ja, toch niet voordat het ik maar burgerwijze mij uit naar het beeld van Norbert zat er ook in de laatste rond dus steeds zeggen. Afscheid van die 2 andere tophengsten. Onze voorzitter Ben Wassenaar gaat de Ja, bij mij de deskundige net in toegelukkig is het doe ik net. Gefeliciteerd door de eigenaar en een fantastisch kampioenschap. Voor Johannes 4-8 voor de allereerste keer hier. Verleden keer pas door elkaar en nu al algeheel kampioen van Nederland. Hokema, de eigenaar, stiert in het midden. Eigenaar van Tjalle, kampioen van verleden dier Johannes 4-8 en hij had weer een ijzer in vuur.
het zou misschien wel wat een pleister op een woenen wezen van Johannes die er eigenlijk toch wat onverwachts uitgestuurd waren. Hè? Ja. Ja, daar hier er een beetje op rekken. Dan gaat het duidelijk om, jongen. Ja, bij Jimmy Bient onder oren. Hij had nog net uit balans geweest. Ja, toch heel knap wat die hier shell heeft, hè? Eigenlijk een foutloze ronde. En dan ik nog zo mooi in het front. Daar komt wat moois aan, hè? We krijgen nu Marcus in de ring. Sprankeljunt, juist. En Nana. Ja. Maar het afsluiten. Ja. En dan zou het opvallend wezen dat de reservekampioen jongen Hiesten nou de beide voorgaande verslag. Ja. Maar we zullen zien. Hij rint je toch heel best. Hier heeft Tjalla wel een serieuze concurrent om. Het zou wel heel opvallend wezen. Maar dat zullen we dus twakjes storken wisselen. Ja, maar het kan. Maar dat is niet mooi. En dan denken wij dat Tjalla misschien wel een heel mooie kampioen zou kunnen zijn. Algemeen kampioen. Paard met ras, uitstraling. Die technisch goed loopt. Wat dat betreft een hele mooie kampioen. Zelf, fjouwer, 4 fjouwer, 2 keer reservekampioen. Maar nu pakt hij de titel. Reservekampioen. Ik heb dan een beetje aangekondigd, dus een beetje modernheid. Of een beetje modernheid en een moderne hengst, mooi lang voorbeen erin, die opwaarts gebouwd is. En die daar ik nog een keer technisch goed loopt. Dat is een hele mooie reservekampioen, Marcus. Gefeliciteerd. En Marcus, reservekampioen. Nou, dat weer een beetje van ja of nee. Maar in ieder geval is Charlie helemaal verzinnen. Kampioen dit hier en uiteindelijk vooral in de finale te zien. Ja. Het wordt het tweede hier achter elkaar de winnaar van de Frieske Hiestekeuring, Lokwenske. Ja, dankjewel. Het is voor ons super emotioneel. Het is onze eerste hengst die we toen op stal kregen. En grote dienst in de lood. Elke keer 12 trijken reserve. Wat toen de knoppen draait. Ja, gewoon meer het verstoren broekt. Komt dit eruit? Ja, is geweldig. Dat is net te begrijpen wat het van mij doet. Dat is echt geweldig. Het kampioenslint sneuvelt al. Het vliegt er al. Ze haar is nog net zitten. Hey. Hij mag het wel op hele harde muziek doen. Ik ben benieuwd. Daar komt hij aan. Die jury is even zien. Spanning alom.
het ik heel goed weer opdirect. Hè? Ja, nou is het er weer uit. Ja, wordt hem dat zwier aanrekenen. Of wordt dat die vorige ronde waarin dat er exceptioneel goed weer jou dat aan de troost lag? Dan denken wij dat we eigenlijk wel een hele mooie jonge kampioen hebben. Jurre. Denk ik. En dat is nummer 495. Gefeliciteerd. Ja, ja. Jurre. Jurre, jongen. We vonden eigenlijk vandaag dat de jeugd de toekomst heeft. Dus na het waar. Dus dan hebben we voor de andere de jonge Henks gekozen 492. Gefeliciteerd. Nou Henk, Jurre nummer 1, kampioen van 2017. Dames en heren, we are the champions. De reservekampioen. De twee jongen. Fantastisch. Jurre 495. Ik ben er volslijn mee eens. Ik vind het schitterend. Op basis van de finale, ik toch wel heel duidelijk. Ja. Nog één keer in de kampioenscheuring. Ja. En mijn status quo geven we er aan de gang. Tjallen mij het cheerleader. Geweldig. Ja. Heel best. Nou, dan komt het kamp Volmer in beweging, zo dadelijk. Ja. En alweer het nog een keer. Nou, dan moet het even voor Stal Chardon. Nog één keer met Jurre cheerleader. Door het zeggen, hè, die hindert ben op lijst een keer uitvlogen die datzelfde rondje hield niet, maar... Nou ja, als je door de gunfactor heeft, die heeft Jelmer Chardon sowieso al. Maar ja, de hingst moet het ook snel letten, hè. Het is toch wel frappant voor de tweede keer een eigenlijk foutloze ronde, hè? Ja, dit beestje is haast net uit balans te krijgen. En ik vind het grandioos. Fantastisch ding. Ja. De oudere hengsten kunnen niet op tegen de jeugd. Wij hebben gekozen voor kampioen 4,95 Jurre. Ja, ja. Ja, ja. En de reservekampioen 4,96 Mennen. Ja. Mennen. Wel grandioos, toch? Nou, grandioos. Ja. En algemeen kampioen. fantastisch. Ja, maar Chardon, ze zijn maar. Zullen we het herhalen kennen? Seconden het herhalen.
kampioen 2018. De trend komt bij de fokker. Dynam die maakt je kop rond door de bak. Hoe kan het als toen zo rustig bent? Ja, misschien een beetje onder de indruk. We zijn wat rustiger. Maar ja, het is gewoon heel bizar. Ja. Jurre komt nou een mooi richtje in van hier die het 2 keer op rieren woen hebben. Ja, absoluut. Ja, misschien wat rijden, misschien keer er nog wat achterna. De 4 kandidaten voor de titel algeheel kampioen. Daar hebben we Alwin. Een rondje. Het weer weg goed. Ja. Ken je net omheen? Imponerend. De wedstrijd op de tribunes en op de loges komt nu binnen. Dat is Marcus 491. Ja. Prachtig hoe die begeleiding hier. Ja. En Jelte Gerritsen, de broer van Hendrik, die beweegt in de cadans van Hindermooi. Oh, Hendrik, even geduld. Marcus kent het. Toch minder spectaculair, maar wel rondvoetbandig. Maar dat is opvallend, want hij gaat vol terug naar deze lijsten en naar die laatste 4 jaar. En toen zijn we al van, hij is wat onregelmatig. Ja. Dat gevoel is er nou weg. Nou, onregelmatig wordt het nou net, ja, maar wel minder expressief als dat we wel zoen hadden. Maar ik net echt lekker in de cadans geweest. Daar komt Jurre. Nou. Komt hij? Nou ja, daar is er. Dat is de oude Jurre. Dat is echt een serieuze kampioenskandidaat. Hield hij? Ja. Hij bewaart het beste voor het laatste. Ja, daar zit er toch weer, behalve één hapering, ja, maar toch weer heel mooi. Ja. Reservekampioen is Marcus. En kampioen Jurre. Ja, nou, wel degelijk. 3 keer op Riegen. Ze flikkert. Stal Chardon, Jelmer Chardon. Hij flikt het 3 keer op Riegen. En daarmee even na die Norbert, die ik 3 keer achter de koor kampioen waard. En Volkert. En Volkert, maar dat is in het meer recente verleden wil ik, jazeker. Maar 3 keer op Riegen, dat bloot bijzonder. Hij was er al op. Koers de keer, hè? Op zijn shirt staat het al. Henk Dynam had net de broek naar beneden, maar hij had wel een speciaal shirt. 3 keer Jurre Fjouwer jongen 5. En hij rint je terug zijn eigen eerronde. Net niet in pak, maar in zijn t-shirt. En daar komt er gewoon rucht op uw zou. Rucht op uw zou. En we kunnen hem even feliciteren. 3 keer Jurre. Het stiert op een rij en op het boast. Ja, dat moet geweldig wezen. De apotheose. Het algemeen kampioenschap. Die komt wel direct. Vot dwarsoer, dat werkt het. Je zult dat. Vot goed in het ritme. Had je nog steeds maar in de finale maak je de steen achterhoorn. 5,
Koer even oertjoegender, zou eerlijk maar wegwijzen. En dan nog Mathies. Dit is de hele tijd toch wel verrast eigenlijk. Godverdorie nog, want daar komt een kampioen ben, hè? Zo'n je gaat zitten. Hij had nog net een fout maken. Wat een koninklijk voorkomen. Imponerend om naar te zien. En zo nou eens even naar die bewegingen. Sprong achter. Ik wil eventjes onregelmatig voort. Maar mijn naam is hier voorhand is als elastiek. En zo mooi. Hij komt mooi omheen. Ja. Voor ons is algemeen kampioen van de Hengstenkeuring 2020, Matthijs. Dankjewel, Matthijs. Het is bepaald. Je zeggen het toch ook om. En Joch van Manen uit zijn dak hier. En de fokker, Stan Derksen, die hingen bij Van Manen op mijn nek. En die liet ze staan. Fantastisch. Grandioos. En reserve. Het paard wat heel constant het meest actieve achterbeen heeft laten zien. En daarbij ook een spectaculair voorbeen. Nane, reservekampioen. Nane, reservekampioen. Een mooi resultaat denk ik voor Nane. En Mathies, ja, toch, Matthijs, een geweldige kampioen. Een kampioen die de hele dag toch bijzondere dingen zien had. En Johannes en Vonger Meijer de ring uit. Ja, we krijgen nou dadelijk de prijsuitdrukking, het Wilhelmus. Met hulde van het jurykorps. Wat was het spannend, mensen? Ik zag trainen, ik zag blije mensen bij de reservekampioen. Ik zag Ben die er op het hinder Tilburg. Ja. En dit is dus een enorme ontlading, hè? Ja, dit is gigantisch. Reservekampioen. Ja, reservekampioen. Fantastisch. Maar het wordt vierd als dat het een kampioenschap is. Ja, dit is... dit is wel... Ik won hier een stapje hoger ooit een keer, maar dit is gewoon geweldig. Ja. Een spanning. En wat zie je te dicht bij elkaar, hè? Ja, ik ben ontzettend dicht bij elkaar. Het weer voor mijn gevoel om elkaar gewaagd. En jury beslist, maar dit is gewoon fantastisch. Echt. Na een fjouwer nog een twa. Sjøren den Oosteen, het is toch een pracht, hè? Ja, het is geweldig. Een top karakter, hè? Ongelooflijk. Karakter, is het een karakterbeest? Ja, wereldgoud. Dank u wel, Lokbeeske. Ja, dankjewel. Mooi. De reservekampioen. En dat je daar zo'n prachtige emotie bij krijgt, dat is natuurlijk meer dan fantastisch. En dan komen we natuurlijk bij Mathies 5-0 Fjouwer, de kampioen van 2020. En daar zit de hele familie om de Lokbeesken in ontvangst te nemen. De fokker Stan Derksen uit Oosterhout. De eigenaars gebroeder van Manen uit Ede in Stan Derksen Oosterhout. En ik ken ze net, dus ik mag maar gokken wie het waar is. Hier loopt de spanning nog van het gezicht trouwens. Ja, dat is niet te beschrijven. Nee. Zo'n dag als vandaag. Het is ongelooflijk. Ik heb er eigenlijk geen woorden voor. Maar... Zag je het aankomen, Mathies? Ik zei, hoe was ik? Een beetje sluipmoordenaar. Pakt hij de macht of zo? Ja, het is, op de voorbereiding was het wel goed. Alleen het moet hier altijd maar weer gebeuren. En hij is gewoon enorm veel energie van zichzelf. En dat moet wel omgezet worden naar hier. En dat was de vraag. Maar het is gelukkig goed uitgepakt. Ja, en de verschillen waren klein. Het zat dicht bij elkaar. Ja. U was het beste publiek ter wereld. En hier komen de beste Friese hengsten van de wereld. De kampioen Mathies en de reservekampioen Nane. We maken er nog een keer een feestje van. Manen uit zijn dak. Helemaal bleed. En Steden scoort er nog een keer onder. En Mathies Fjouwer, 5-0 Fjouwer. Dat zijn de ronde. Volgen terug Nane Fjouwer nog een 2. We hebben de laatste jaren net vaak zulke bliede winnaars jongen. Ook als de winnaar van het reservekampioenschap. Want wat winnen de meesten uit de schroeven. En wat wist het de blied mij dat dit het resultaat van de dag is. Mathies had het verzinnen, denk ik. Fantastisch. En nou de fokker die hem zelf even beet krijgt. Wat wordt nou mee? Mijn kampioen onthoudt je door de piste.
laatste eerronde voor de kampioen en de reservekampioen. Mensen, maar nu gaan we ze nog 1 keer toejuichen. Jan van Manen. Hij rent aan de rechterkant met zijn sweepen en zijn arms te zwaaien. Wat binnen daar blieft. De gebroeders uit Ede met hun prachtige stal daar. En hetzelfde geldt vanzelf voor de eigenaars van Nane Fjouwer 2. En daarmee gaan ze hun laatste rondje rond. En gaan ze beide de ring uit. En zit dit kampioenschap erop. Ken jullie er nog een liets stapje bij opdwang? Dus daar komt er voor dadelijk in volle actie binnen. Hè? Jongen. Dat is juist toch dat leeftijd en ervaring. Zijn hinder in de kracht van zijn leven tot dit brengen kan. Zodat Rieke Frontes even formidabel wat hij nog snel is. Nou, een keurige presentatie. Werd er hier geëindigd. Ik denk dat Jelmer Chardon tevreden is. Ja. Kampioen van deze hengstenkeuring is de hengst met een excellente draf. Een hengst die je nooit in de steek laat. Hij stond net op de 2e plek. Maar we gaan hem vandaag kampioen maken van de hengstenkeuring. Gefeliciteerd. Daar komt er hoor. Jurre. Henk. Ja, het is misschien net logisch. Maar dat vond de jury. Historisch moment voor de 4e maal kampioen Jurre 495. En de reservekampioen Johannes 484. Van de 4e keer. Algemeen kampioen. Ik had er net niet in vinden kennen. Hij had Joert net een verkeerde stap zetten. Jurre 495. Genieten van Jurre voor de 4e keer. Voor de 4e keer. Ik zeg het mijn nadruk. Kampioen. Algemeen kampioen op de hengstenkeuring. Ja, nou weer de spanning voor en hoe spot ik voor. Het is natuurlijk al een hele aparte beleving om sowieso onder deze omstandigheden een hengstenkeuring te organiseren. Eerst met de voorrondes hebben we super succes gehad. Vervolgens hebben we deze keuring. Ja, het is natuurlijk geweldig van het stamboek van Omroep Friesland dat ze dit zouden doen. En dan heb ik nog een kampioen. Dat is fantastisch. En had het feit dat er geen publiek bij is, had dat misschien nog wat motivatie? Jurre is heel cool. Ik denk dat Jurre net uitmaakt. Het is voor jezelf, natuurlijk is het jammer. Je wil dat, voor alle mensen wil je dat de show stelen. Ik vind wel dat het om deze omstandigheden trok is. Alle mensen zitten thuis op de bank. Ik ben hartstikke blij dat we deze hier een presentatie schenken en dat de mensen thuis toch kunnen genieten van het mooie Fries hinder. Nou, lokwijs dan mooi. Dankjewel. Een prachtige dag, deze online KFPS hengstenkeuring in het jaar 2022. Mensen, we gaan u meenemen naar de uitreiking van de Silver Ball. Na een jaar van stilte staat hij weer blinkend te wachten op de winnaar van 2021. De Silver Ball. Deze prijs, beschikbaar gesteld door de familie Witteveen uit Canada, wordt uitgereikt aan de nationaal kampioen Friese stamboekhengsten voor de Sjees. De laatste 4 keer wist IJsse deze titel op te eisen. En ook Torben en Tjarda viel de eer te beurt om deze fraaie silverbal in ontvangst te nemen. Laten we de winnaar van 2021, want het gaat over het voorgaande jaar, laten we die maar eens binnenhalen. Ik zou zeggen, met muziek. Hier komt de winnaar van de Silverball. Prachtig voorgesteld door Albert Lux. Mensen, hier is de KFPS goedgekeurde dekhengst en kampioen van het afgelopen jaar. Rommert 498. Gefokt door Pieter en Titi Okkema.
Rommert 4-9-8. Jawel. Rommert 498, geboren op 22 april in het jaar 2013. Als zoon van Norbert 444. De Mary Lieske van der Welle, de dochter van Jasper 366. Gefokt en in bezit van Pieter en Titi Okkema. Z2 dressuur met winstpunten. Men dressuur ZZ met 24 winstpunten. En aangespannen kampioen bij de dekhengsten voor de Chaise. Rommert 498. We gaan Albert vragen om Rommert op te stellen. Willen de fokkers-eigenaren vragen om plaats te nemen bij Rommert. We nodigen onze voorzitter Tineke Schokker uit om in de piste te komen. Om zo dadelijk het plechtige moment hier te beleven. Het uitreiken van de Silver Bowl. Aangeboden door de familie Witteveen uit Canada. Dit jaar waren er helaas maar weinig tuigwedstrijden. Althans in 2021. Maar desalniettemin slaagde er 1 hengst in om zich voor de Chaise in de picture te rijden. Rommert 498. Samen met Albert Lux haalde de door Pieter en Titi Okkema gefokte hengst de kampioenstitel met glans binnen. En met de Silver Bowl sluit Rommert 498 een prachtig jaar af. Met verschillende kampioensmerries in binnen- en buitenland. En opvallende zonen bij de eerste bezichtiging. Uitgereikt door de voorzitter van het KFPS, Tineke Schokker, de Silver Bowl voor Pieter en Titi Okkema. Voor Rommert 498. Ja, weer een prachtig moment voor Pieter en Titi Okkema in een toch al zo succesvolle fokkerijcarrière. Met een Silver Bowl in hand gaan we natuurlijk Rommert nog even laten bewegen. Nog even zijn glans laten zien, zijn manier van bewegen laten zien. Hier is hij, de winner of the Silver Bowl, Rommert 498 met Albert Lux. Kijk, en dan klimt hij erin. Met kampioenen in de afstamming. De drievoudig kampioen Norbert 444 tekent voor het vaderschap. En de King of the Stallions, Jasper 366 in de Moulin. Dan kan het niet misgaan. Hier is de kampioen van het afgelopen jaar. Hier is de winnaar van de Silver Bowl.
Een prachthuldiging op deze online hengstenkeuring van het KFPS. En we zitten niet meer in het seizoen. Maar naarmate zich hier verder laat zien, begint hij nog beter te bewegen. Ja, de one and only Robert 498. Dank aan Tineke Schokker, voorzitter van het KFPS, voor het uitreiken van de Silver Bowl. Aangeboden door de familie Witteveen uit Canada. Mooi gebaar van de familie Witteveen. En daarmee sluiten we dit onderdeel af. Pieter Akkema, de Silver Bowl. Bleed mij? Ja, zeker. Ja, nog nooit won. Dus dit weer een mooie bekendheid. Ja. Het weer een apart seizoen, hè? Heel apart, ja. Ja, maar eigenlijk maar in een concours en dat die in de draai aan mij. Wat dat betreft, is die prijs dan ik minder wurg of? Ja, dat kun je misschien wel zo zeggen, maar ik vind het jammer dat er net meer hinst naar mij doen. Dat is wel wat spijtig. Ja. Die hele coronaproblematiek, hoe groot speelt dat een rol in de hele tugerij? Nou, een hele grote rol. Want je bent op een trein en je maaien we net. Dus ja, er blijft eigenlijk weinig van hoe dan. Hoe gaat de aardigheid erom? Ja, dat is het probleem dan juist. Om de aardigheid aan te houden. Voor sommige mensen ben ik mee ophouden. Ik vanwege de corona denk ik wel. Ja, hoe moet dat nou verder? Heb je wat hoop dat het nou beter wordt? Of? Ja, ze hebben al hier de booster aan. Huppakee. Los, alles. Of nou een rommeltje. Ik weet nou wel, toen wie er dan maar goedkeurt en hier er hege verwachtings van. Wat is er vanuit kan? Nou, ik denk dat dat over het algemeen wel aardig goed is. Ja, de jongen die er scherlitten heeft in het werk, nou, die hebben goede cijfers, ben zo het sterven. Ja, ik ben daar wel tevreden over. Het is een prachtige bloerlijn, maar enorm met Jasper. Is dat nou een voordeel of een nadeel? Want die ben er wel meer. Nou, dat is wel een beetje een nadeel. Er zijn veel meer Jaspers en Norberts. Dus ja, dat is wel een nadeel. Daar dek je net meer terug. Hij had op 3 verschillende stallen staan. Had dat er ook maar te krijgen? Nou, het zou kennen. Maar ja, Agen had een hingsten ik kregen en dan, ja, die wil daar ik weer de eerste lichtingen vol maar dekken. Dus dat is logisch. Ik denk wel dat dat misschien wel wat invloed heeft. Ja. Hoe ziet zijn toekomst eruit? Nou, mijn toekomst wel goed, denk ik. Nee, maar het hangt net van een hingstouw. Nee. Maar je wil blij mee? Heel blij. Zeker weten, ja, absoluut. Ja, het is mooi meegenomen. En dat heeft iedereen hier net. Dus wat dat betreft, heel dankbaar voor dat er dat won het er in Talbot. Dat we daar ik magnifieke tugerij daar. Die hele jong, dat weer geweldig. En nou, dat weer een plumpje van die leur daar, ja? Van het. Ja, dankjewel. Ja, Pieter Akkema toch blij, maar de Silver Bowl, ook alweer de tugerij dit hier vanzelf al even wat minder terug dat corona. We hopen dat het nou takom hier, dat het weer beter worden zal en dat er meer rond te komen zal. Nou ja, dat is van het kabinet afhankelijk. Daar gaan wij net in de hand. We zullen het de komende tijden zien. Ja, voordat we naar van de volgende rubriek hier van de dij, is het misschien ook wel leuk om even naar een van de mensen te zien die het hier in voor de omlijsting zwaar heeft. Want net alleen nog brengen wij deze keurderij in het Fries, maar ook in het Nederlands, in het Duits, in het Engels en in het Frans. En in het Frans wordt dat die terug jou te klein. En die stiert nou bij mijn collega Johanna Brinkman. Goedemiddag, jou te klein. Ja, jou door de Franse vertaling van de keuring. Ja, ik vond Fries in het Frans, ja. Ja, daarom, het gaat al hier erop hoor. Ja. Maar jou binnen buschauffeur West en jou trainen buschauffeurs. Hoe kom je dan op dit plak te leren? Nou ja, dat is weer een heel verhaal op zich. Omdat ik nogal wat kunde heb bij de draagbaan van Wolvengeer. En dat komt ik weer terug in Squanson. Die werkt bij Dion Tesselaar en zijn collega, dat is Ferry Hollander. En die zit in het managementteam van Wolvengeer. En die hier laatst een groep Franse piqueurs ter gast voor een rit in Wolvengeer en in Alkmaar. En toen vroeg ik Ferry van wat geeft maar die meesten van. Nou, toen zei hij, we gaan even naar Paul Hagoort en we gaan even naar Jeroen Engwerda.
En hij zei, met machine wat we verder hebben, korte baan. Nou, ik zei, als hij iets heel apart zijn was voor die mensen, ik zei, dan moeten ze meenemen naar de stal van de Haag. Maar ik zei, dat is de mooiste stal hier in Friesland. En als die mensen iets, ja, dat bestaat in Frankrijk net. Ik zei, dan maak je er een hele mooie meetje van. En toen zei ik van, ach, en daar is iemand bij, die is Jean-Philippe Bazier. Die praat genoeg Engels, die kan het wel vertalen. Maar toen zei Ferry, nou, zijn Engels hoor ik net Safir. En ja, toen dacht ik van, er moet al wat zijn worden. Nou, zei ik, zei Ferry, ik zei, dan probeer ik het zelf in het Frans te doen. Nou, daar hebben we een hele mooie media van maken. En ik heb hen verteld over de relatie, want ze zitten in Oranje-Woord. Dat ik heb hen verteld over de relatie Oranje-Woord en Frankrijk. Hè, dat het eigenlijk uit het Franse plakje Orange komt. En zo komt dus Koninklijk Huis weer onder de naam van Oranje. Ik heb ze verteld over de Friezen. En dat wij een eigen taal krijgen als in Bretagne. En dat het toch wel een heel eigen gereikt volk is, de Friezen. En we hebben een prachtige meetje gehad, maar de Friese Hinders van Hagen. Hagen had nog een demonstratie rond. Ja, en dat kwam hier te jaren. En die vregen wordt kameraadschap van me in Duitsland. En die vregen had ik het voor de Friese hengstenkeuring kwam. Maar ja, ik zei, dat gaat me boven de pet. Maar ja, toch zit ik hier. Het is de eerste keer? Dit is de eerste keer, ja. Het is hartstikke spannend. Komt een heel soort op jou. Maar ik hoop dat ik me er wat in slaan kan. En hoe komt het dan dat jou zo goed Frans praten kan? Nou, ik heb in mijn verleden ben ik eerst piqueur geweest. Daar ben ik had bij de Gebroeders de Vrede en bij Arnold Mollema werken hier in Friesland. En werken in de Hindus is een prachtig vak, maar het moet wel voor je weiland wezen. En het werd mij eigenlijk te spannend dat ik ben toen buschauffeur geworden. Ik 23 jaar bij de familie Dalstra werk in Strutteveen. En omdat ik eigenlijk toen al wat Frans praatte, ben ik als gelijk op de grote reizen naar Frankrijk en Spanje gekomen. Heb ik nog Spaans bijgeleerd. Ja, en van daaruit ben ik gewoon buschauffeur geworden op een lijn. Dat ik werk nu weer een jaar of 10 in Greensland. Ik train daar nieuwe chauffeurs om zich een beetje wegwijs te maken in Greensland. Ja, dat is voor een Fries soms best wel moeilijk. En voor hun ik, dat het hun onderwijs wezen wordt een Fries. Maar ja, hoe gaat dat dan, Joert? Want nu moet het de hele dag in het Frans. Ja, nu moet het de hele dag in het Frans. En krijg ik even een inkaakmoment. Want het is toch wel heel geconcentreerd luisteren naar Bert de Ruiter. Je hebt wel het boek erbij. Je probeert alles zo goed mogelijk te vertalen. Maar er zal wel eens een iets foutje in zitten. En ik hoop dat de reacties uit Frankrijk dusdanig binnen dat ze zeggen van we hebben het voldoende begrepen om met een goed gevoel op deze dag weer om te zien uit Frankrijk. En had je al een paar mooie reacties gekregen uit Frankrijk? Uit Frankrijk net, want ik heb zelf geen telefoon, met social media erop, die mij rechtstreeks wat aanhoudt. Maar mijn vrouw die heeft al een paar keer nep gediend van de reacties van uw kennissen daar, die weer wel zo dat ik denk van het lukt me aardig. Ik ken jou een heel dit stukje vat van. Hoe gaat dat dan? Nou, ik pak het boek erbij en dan zeg ik le étalon Torben, het sapère, het comme ça, sa mère, het comme ça, c'est une relation familiale de 18,31%. L'auteur de Augaro, c'est 1,70 m. Zag je de hele dag wat terug. Het klinkt prachtig. Ik denk dat je ook gauw weer naar je plakt hebt. Ja, want we krijgen al wat mis en dat vond ik best wel jammer. Want ik zou eigenlijk wat onder Fransen vertellen over de Friese chaisen. Dat het woordje chaise, dat het eigenlijk uit het Frans komt. Het shirt, het woordje chaise, stoel. En de eerste chaisen roulanten kwamen ik uit Frankrijk. Ja, dat hebben we ook even gemist. Maar misschien hebben we hier bij een kans. Je weet het net. Dank wel en tot succes. Ja, dankjewel. Ik ga even naar mijn plekje. Ja, jou te klein. Uit de Hiense sport afkomstig, maar dat diem wat de bot. En toen weer de buschauffeur en nu weer hier commentator bij de Franse stream. En hier ik nog een inkakmomentje. Ja, dat mij natuurlijk net hij de hulp bij praten matten. Wij gaan hier in ieder geval nu weer verder met het programma. En we pakken het op bij de eerste rubriek van de jongere hengsten. Door met rubriek 5, keuring van de ingeschreven stamboekhengsten vanaf dekseizoen 2019. Die nog niet op afstammingen zijn onderzocht. Aangeboden door Media Primair. Media Primair, de bouwer van het online platform Friesel.com, is de specialist in het bouwen van websites. We beginnen met Mathies 504. Daar is hij.
Ja, maar het is 4-0 voor jou, de kampioen van Twaaielien. Goedemorgen. Wat zullen we hier te zien krijgen? Dat wordt er neer van 100 keer een vleet die weer geblesseerd. En nu is het er weer. Triple A kampioen jonge hengst op de hengsten. Heel nieuwsgierig. 2020 en algemeen kampioen 2 jaar geleden. Middels 10 jaar gefokt door Stan Derksen in Oosterhout. Stan was KFPS jonge fokker van het jaar in 2018. Hengst in bezit van de Goeders van Maan in Ede. Mathies is een zoon van Norbert 444 uit een sterpreferentenmerrie van Beert 411. Dan een stermerrie van Christ 358. Komt uit stam 15. 4 jaar geleden ingeschreven. Lichte toerdressuur met winstpunten. Aangespannen in de KFPS Nieuwelingen competitie. 26 winstpunten. Limietklasse plus 9. Mathies werd als 6-jarige goedgekeurd onder het zadel. Kreeg hier een excellente score, 86 punten. Hij toonde hier veel aanleg voor de zwaardere onderdelen van de dressuur. De kwaliteit van de galop oordeelt met een 8,5. En zijn eerste verlen stonden mede dankzij de lange halzen veel front, stap en draf, krachtig en ruim. De kampioen van 2 jaar geleden, beschikbaar bij de Broeders van Maan in Ede, Mathies 504. Ja, Henk, Mathies 504, ik zei het al. De kampioen van Twaaielien verleden, die kon er net bij wijzen. Maar Twaaielien weer imponerend. Ja, het stipt je nog helder op het netvlies. Ja, dus ik ben heel benieuwd wat deze hier Shinletter ken. En ik denk dat de verwachtingen toch bij de Gebroeders van Maan wel heel spannend wijzen zullen. Nou, één ding is wis, hij stiet er hartstikke best en hut en mooi voor. Maar dat ben bij de Gebroeders van Maan ik ben. Maar... Nou, even een koersje naar de ronde. Maar even de balans vinden. En is nog ontnota even dwanden om die balans te vinden. En daar in de wending pakt er het dan op. En rent je dan maar een hele hoop gedragen. Het mooie royaal in het voorbeen. Ja, is toch wel eens eventjes licht onregelmatig een beetje. Ik hoop dat zijn tweede ronde wat stabieler wordt. Dat het tempo voor hem haast wat te leeg lijkt. 2 jaar geleden was u er allemaal nog live bij op de tribunes, op de loges. Toen werd hij kampioen Mathies 504. Nou had de fokker Stan Derksen, die had een beet. Misschien dat Mathies tot een evenwichtiger presentatie brengt. Zoals toch wel gauw eens hier die op hoog niveau presteren, dat die een hand moeilijk hebben met de balans. Er zit een hele goede moment in, maar het koer constanter. Ja, zei het al. En dat is natuurlijk nog wel wat doet zo'n jury daarmee. Want de just wel bij vlagen even wat te kennen, maar eigenlijk had de constante er haast net in zitten. Nee, en door zei ik al, Krekhoff had het ermee rond. Ik zou best kennen dat hij hier langer een rug eindig heeft. Kampioen jonge hengsten op de hengstenkeuring. Nou, heel benijd, want dat is toch wel spannend. Dat je de kampioen van Twaaielien en heel goed. Nou, Zaha. Ja, komt voor nou Teun erachteraan, dat is ik net misselijk. Flint hier kampioen jonge hingsten, dus. De Merrie van Rindert 406, dan de model subliem in vorm van Fabe 348. Komt uit stam 50. 4 jaar geleden goedgekeurd. Z2 dressuur, een winstpunt. Teun is de tweede goedgekeurde zoon van Bartelen. Maar de fameuze Namke-stam uit de rechtstreekse lijn van de invloedrijke merrie Setske F. Die ook de moeder is van de preferente Beert 411. Teun liet een prima indruk achter in de verrichtingen. En in alle 3 de disciplines een score van ruim boven de 80 punten. In het tuig zelfs 86,5. Veudens viel op door een luxe rastypische uitstraling. Langbenig Veudens, opvallend correct gebouwd. In topconditie. Ja, Teun hier vorig jaar net heel in de finale, maar liet eigenlijk de hele tijd prachtig mooie dingen zien. Teun 505, de kampioen jonge hengsten vorig jaar op de hengstenkeuring. In die aankondiging nou nog trouwens even, Henk, wat wel even belangrijk is, dat wordt dan de height neemt, dan wordt de mem neemt en ik werd de height van? De mem. De mem. Ja. He, dus er komen al je namen voorbij, maar dat is de height, de mem en de height van de mem en die zit in de aankondiging. Juist. Nou,
Daar was met name onder de indruk, ik verleden dier. Hè? Ja, en ik vind qua bouw een prachtig mooie hingst. Je zit eigenlijk hartstikke goed in elkaar. Komt ik uit de foklijn van Nana Oorzinga uit Pijnmjert iets later in Boil. En dan zak het er even door de hoeven, wat je alles nooit zogen. Zusje. Ja, heel mooi rechtop. Komt, met een heel soort statuur komt de tuin hier prachtig voorbereid. En voorbracht door zijn eigenaar Tjalling de Boer. Heel mooi rechtop die hals, hè. We slagen er ook in om die hollen zo vol mogelijk rug te houden, zodat het hinder optimaal die voorvoet naar goed lezen kan. Een soort kracht en sterke beweging en ik vooral achter en ik voor heel royaal. Ja, beste kijkers, we zijn weer een jaartje verder. Dit is, als je dit nog zegt, dan weer dit natuurlijk een volle regelmatige ronde, dan krijgt mij Mathies. Klopt. Komt nog een keer voorbij. Ludo van der Weijden neemt het oer. En dan zullen we zien. Ja, maar ze zijn ook die hier uit de hoekenwij vertrekt en er echt inklemt helemaal. Formidabel hoe die hier even zijn visitekaartje jou. Die is hier voort nog net kwijt. Tjalling de boer vol enthousiasme. Krijg hij het juist prachtig. Ja, dat mat. Als je dit al zegt, dan denk je van nou, dat kent toch haast net missen dat die haast een 3 mei gaat, hè? Dat zoest haast wel veronderstellen. Ja. Ulbe 506 komt hier achterom. Maar ja, dit binnen alle toppers, hè. Die zitten binnen alle uit die hier jong waaien. Dat zijn eigenlijk alle nog betrekkelijk jonge hinders. Absoluut. Dubbel A, 8 jaar van de Fokkers H&J Jurgensen in Noordborg. Geboren tussen 2012 en 2015. De Fokkers en van Germ Arsje Palma. Ulbe is een zoon van de Anders 451. Dan sterpreferente Merrie van Anton 343. Sterpreferente Merrie van Heerke 254 komt uit stand 10. Ingeschreven in het najaar van 2018. ZZ-zwaar dressuur met winstpunt. Als tweede in de Pavo Friso-bokaal dressuur als 5-6-jarige. In 2019. Ulbe is als zoon van Anders een hengst met een relatief laag verwant afstamming. PDG-5 van de invloedrijke hengsten Feitse, Leffert, Rijts en Jasper. In de verrichting haalde in alle disciplines een score van meer dan 80 punten. Instelling, bewerkbaarheid vielen op. Bij de Verdens zien we uitdrukkingsvolle hoofden in beweging. Met name in de stap, positieve beoordeling in het Verder-rapport. De stap die toont veel lengte en is krachtig. Staat gestationeerd bij Dexon Hens Woude, Aldebor en de hengste Ulbe 5068. Ja, jong. Ulbe 406, ja, die mij dat zien laten. Toch nog wel in de indruk ze krijgt van Teun. Ik ben benieuwd dat super haast ondankbaar om erachterom te rennen. Maar Ulbe, ik was uit de dressuur, hè. In 2019 is onder andere met succes de applicatie. Ja, we hinten van Moornaloer, dressuur, iedere keer meer. Iedere keer meer hinders in de dressuur en eigenlijk minder in de tugerij. Dat doet hij wat zeer. Ja, maar ja, uiteraard hebben we door corona hier geen concours in piek gehad. Dat is ook van invloed. Ja. Dus laten we even nou wat het van hier misschien weer wat herstelt. Wat beschut bijvoorbeeld ik voor quadrieën, hè? Dat binnen de grutte zie je fjouwerspan? 8 fjouwerspan. Ja. Nee, 2. 8 dubbelspan, hè? 8 twaalfspan. Ja. En nou, altijd een prachtige mooie show noemen, maar kan zulke mensen nou op dit moment wel trainen? Gebeurt er nou wat? Nee, die training leidt stil op dit moment. En dat leidt heel stil, ja. Hè? En nou is het in het algemeen niet vaak zo, die trainen alleen nog vaak als er een evenement bij komt. Dan begin je 4 weken voor het die training weer op te pakken. Daar komt Ulbe. Ulbe. Maar Jalmer de Groot die de handen er vol aan had. Nou, de eerste ronde zullen we broeken als opwarmronde. En dan laten we zien dat Eerbe van der Veer die hem nou oer neemt. Als die erin staat bij zichzelf om hem een onsprekende verrichting. Ah, dan gaat er bij Ingel op. Die neemt wel een enorme gang en als Jos ik dan gaat het mis. Ja. Nou, dat is de kunst, hè? Dit gaat wel heel hut, hè? Ja. Het tempo gaat nou wat te heeg en dan gaat het in oer in galop. Hier is de fjouwer in. Een schande. Ja. Je krijgt geen herkansing, hè? Nee, hij has nou wel een indruk krijgen, hè?
Ja, de eerste ronde dan nog. Wat dat onbelangrijk justjes beter dan de tweede, want dan zie je het een grote galopade zien. Ja. 7 jaar. Ja, komt. Ime, A.J. Oosterhof en Suldrup, ook eigenaar. Maar om die controle te bewaren niet, hè? Challe 454, dan een model sport aanmerking van Bente 412. Ime 5-0 Salon in de ring. Dubbel aanmerking van Wiert 409. En dan komt zijn Hiens binnenbalsen en dan zei dat is een jonge Challe. Het juster foto. 2018. Z1 dressuur met 10 winstpunten. ZZ met 8 winstpunten. Ime 507 is in de eerste plaats door zijn zeer fraaie exterieur een echte eye-catcher. Komt uit dezelfde merklijn waar ook de preferente meervoudig hengstenkeuring kampioen Norbert 444 is voortgekomen. Deze hengst die viel in de verrichting op, met name door zijn aanleg als rijpaard. Veulens valt op door fraaie rastypische uitstraling. Sterk punt bij zijn nakomeling zonder meer de prima draf, die gekenmerkt wordt door ruimtekracht, souplesse en houding. Beschikbaar bij stal de Merkskunst, Siegerswoude, Ime 507. Ja, Ime. Nog een prachtig Vleedier, mooie exterieur. Ja, vleedier. Wie ziet hij? Ik ben in de tweede ronde. Ja. Maiteu, toen in de groep. Wenno, Maiteu in de groep. Maar ja, nou zit Mathies direct bij vanzelf. Maar nogmaals, Mathies vind ik wel een beetje schrikker. Die had net zo volle litten. Ik ben benieuwd wat de jury daarmee doet. Ja, dat is... wacht, dat zullen we straks verderop. Want ze weer op tal komen en weer omkomen. Zullen we daar een indicatie van krijgen? Ja. Zij zien dus in deze rubriek. Nou mensen, daar is de lunchsnack achter de nummer 4 is dus Ime. Nou, de geweldig mooie stamboekengster. Ken dus wel wat. Ik ben benieuwd dat hij het nou het Excel letten ken. De dag van het jaar. In hoeverre maken er nu uit dat je Wolf net publiek zit? Als daar een idee van? Maar de medewerkers ook ons fantastisch bezig. Behalve dan dat het je sterren kaart is. Nou, ik had net de indruk dat de hinders zich volle minder snel laten als jongens. Totaal net. Misschien komt het sommige jeder krijgt door zijn mond wel ten goede. Dat er meer rijst is. Ja, ze rijdt zich soms over hun theewetter terug de geloeden van de oude kant. Hè? Nou, we zullen zien hoe het Ime zien optreden hier. Bekronen het mij hopelijk een mooie drafronde. De kerst zien dat Marijn toch de controle houdt. Want het hinder wel harder, maar hij laat hem net harder gaan. En hij bloedt mooi constant in zijn beweging. Ja, dan zie je dat en dan wil je weer uitstraffen. Maar hij pakt het vrij makkelijk weer op. En is toch direct voor de jury wel heel goed in balans. Ja, nou is het weer even uit. We hebben er nog 2, Gerrit. Ja, Willem. 408 Willem. Ik vind dit zo'n oer-Hollandse naam, zeg ik altijd. Jammer, Ime ging de baan verlaten. Ja, 2015. 508. Ik neem bij zijn fokker, Willem Lokhorst. Door W.E. Lokhorst, Edeween. Hengst in bezit van Soetrijk, Galloper, Berkel en Roderijs. Ja. Willem is een zoon van het 481. Komt uit een sterpreferente Merrie van Volken 353. Daarachter een stermerrie van Tjomme 329 uit stam 14. Goedgekeurd in het najaar van 2018. Z1 dressuur, 16 winstpunten. Willem 508 behoort samen met Wardi 509 tot de eerste goedgekeurde zone van de naar Zuid-Afrika vertrokken het 481. Willem kwalificeerde zich voor deelname aan het centraal onderzoek dankzij een prima ABFP-test. Die hij in het kader van het nakomelingonderzoek van vader het doorliep. In het centraal onderzoek liet hij in alle 3 disciplines een score rond de 80 punten noteren. Veulens presenteren zich met name als fraaie rastypische veulens, mooie hoofden en lange verticaal geplaatste halzen. Beschikbaar bij de nieuwe Volenteren, de hengste Willem 508 Sport Triple A, pas 7 jaar. Ja, precies. Zo'n hier uit. En ja, Willem is ook een
een mooi hinder. Hengsten beoordeeld door KFPS. Ja, dat geldt dus eigenlijk vooral. Ja, wat dat betreft is het soms ook wel eens overbodige toevoeging. Van der Meulen. Nou ja. Echt actief in de dressuur. Dat was de meeste. Ja. En dat zullen alleen nog maar aan nemen, denk ik. Want het aantal beoefenaren in de dressuur, mijn Friese hinder, neemt hand over hand, zeggen ze dan zo mooi. Ta. Hoe komt dat, Henk? Nou ja, het is in wijze simpel. Ik heb het een zadel en een hinder en de kist los. Het is veel makkelijker dan Tuurgina. En als het mannen wordt, op welk niveau dan ik of Tugen wordt, dan moest meer materiaal broeken. Ja. En kerst in principe heel makkelijk thuis in een trainingsbak kerst zelf trainen. Maar goed, we zullen even zien dat Willem, zijn vakker Willem Lokhorst, uit Ederveen in extase brengen kan. Die zit er zonder mis, maar groot genoeg uit te zien. Dat is ik een van die mensen om die erin slag is om een staanboek eens te vakken. En dat is maar voor een paar mensen mooi. Ja, dat valt net aan, hè? Nee. Nou, voldwanden, maar net heel spectaculair. Maar wel rond, voldwanden. Was 7 jaar. Ja, daar gaat het Joet net om, hè. Voldwanden zult hem net waar. Nee. Maar hij heeft nog een kans in tweede ronde. Ja. Ja, en dan loopt er dan wat hekje. Dan maar het af van de laatste oorlstik komma aan de kwart en de lange zijde. Ja. Het is een beetje gewoon, laten wij eerlijk vaststellen. Ja. Ik doe het haast net te zeggen, maar dat is het een beetje. Nou, laat ik het dan maar zeggen. Ja. Precies. Willem Sil, het waarschijnlijk net tot de tweede ronde schoppen. En dan is dat de vraag, had dat Wol slag het voor Wardi 4-0 Jochem. Want dat is de laatste in deze rubriek. Dit is de laatste Wardi. Ik ben uit de fokkerij van Jelle Bauma. 7 jaar, fokker J.T. Bauma, Nederland. Is ook eigenaar samen met Hendrik Ebbinga. Zoon van Hette dus 4-8-1. Dan een step, referente prestatie Merrie van Goffert 3-6-9. Daarachter modelsport Merrie van Feitse 2-9-3. Waar die komt uit stand 8. Goedgekeurd in het najaar van 2018. Z1 dressuur 8 winstpunten. De PDG van Wardi komen 2 van de meest prominente dagpaard Merrielijnen samen. Zijn vader Hette 481 komt uit de lijn van Fabiola van Jurkje. Een grootverdiener Ulke uit voortkwam. Moederlijn van Wardi staat eveneens bekend als leverancier van uitstekende tuigpaarden. En als meest recent exponent Itchen. De Ulke 338 van Wardi. In het onderzoek liet Henk zien dat hij goed gefokt is. In het tuig behaalde hij maar liefst 87,5 punt. Nou. Graafstad, Oude Middum, daar staat hij beschikbaar. De 7-jarige Wardi 509 Sport Triple A. Ja, in de sport kende dus goed de voeten, Henk. Ja, met name in de dressuurwerk. Ja. Nou ja, we hoeven er haast al net meer bij te zitten. Nee, maar in die zin opvallend, omdat Hendrik Eppinga eigenlijk een tuurginderman is. Als Steven Tankstone zijn fjouwerkampioenschap, maar die al neemde ietsje met Bert de Ruiter toen hier. Fjouwerkeer Briege kampioen bij de Fokmerries en echt oertjoeiend. Werkelijk een wereldwonder. Zit je om hoeken, of eigenlijk aan de oorkant van de dik, hè? Ja. Nou ja, hij is je hinder rond, denk ik, of net? Hoe zou maar kennen? Ik denk het net. Nee, dan maar even in de trailer. Ja, stel maar dat het ruint, ik weet het net. Nee, dat is ik zo. Maar Hendrik heeft toch wel een redelijke dag. Want nota Vonger al pleert voor de kampioenskeuring. Marcus liet hem heel netjes zien. En we zullen zien dat Hendrik en mij Tom vinden, maar ik in staat wijzen zullen om Wardi een hele onsprekende presentatie uit vieren te lezen. Ja, ze hebben een verschrikkelijk pittige concurrentie in deze ploeg, in deze groep. Dus wat dat betreft wel heel spannend. Wardi onhand. Ja, want Wardi is vrij onstuimig hier even saforisch langs. Broest van de energie zat te zien en Hendrik het de handen erop stuit even volgen. Maar ik even heel duidelijk zijn ritme vinden en de rest vinden en de balans vinden en dan tot dragen komen. Bewegingen binnen wel wat ongecontroleerd hier en daar.
een beetje meer regelmaat is wenselijk, maar misschien dat Tom Venema, die ik van de morgen of van Pieter Venje zeg. Maar het is Tom Venema die hem nou de tweede ronde voorbrengt. Als het hinder zo onstuimig is, dan ligt het me net makkelijk om die weer rustig in cadans te krijgen. Nee, dat is ik zo. Dan dus Jos er gewoon aan het hinder. Dan heb je eigenlijk maar één methode. Stilzetten en opnieuw beginnen. Het is toch wel dat de Hienst wel beweging in de hoes had, maar ja, zijn temperament en zijn onstuimige drang om ja, nog meer te doen, die speelt hem een lief beetje pad. Het laatste eindje weer wel wat beter, maar ook nog net in de regelmeter. Hè? Dat doet... Nou, we beginnen naar de plaatsing, denk ik. Ja, we beginnen dadelijk naar de plaatsing. En het is misschien wel leuk om even van, want er zijn natuurlijk een aantal kanjes hierin. Ja. Mathies neemde ik al, Teun neemde ik al. Teun liet hem echt geweldig zien. Misschien kunnen we die nog even in de slow-mo even omkrijgen. Om nog even naar die draf van Teun te zien. Dat wie toch wel indrukwekkend. Verleden die is, dat ik al zei, ik in de finale, de ridder. Ja, ja, moest dus even zien. Mooi gesloten bleun. Ongesluitend met de achterhand. En komt echt te draven en stiert zuiver in de voorhand. Op en gooit dat voorbeen formidabel uit. Ja, dus wat dat betreft, zo is Teun zit er wel bij. Maar ja, die hield dat ik van Mathies, de kampioen van 2 jaar in. Ik vind dat toch wel spannend. Want de jury had er natuurlijk heel goed eeg voor. Maar het kwam nauwelijks in de regelmaat. Nee, klopt. En ja, speelt dat dan? Hoe belangrijk is dat dan? Ja, maar over dat verhaal ik even projecteren. En waarom Helly van Tiemen werd wij van vonden dat ik... Nou ja, net heel regelmatig weer. Maar ik kwam Bob op aan te staan. Ja, Bob op aan te staan. Dus als Mathies een aantal goede posten had, kan ze hem toch meenemen om hem straks verderop misschien nog meer een kans te gaan. Ja, en dan zit dat ik natuurlijk in het volle bredere spectrum, dat er nog volle meer onderdelen aan het hinder zitten werd de jury en het jocht. Precies. De stap, de stand, het behang. Ja, tuurlijk, exterieur. De hele houding, ja. Ja, het is heus net alleen maar hetgene wat zien stap en eraf gaan letten. Er spelen volle meer zaken mee. Ja. Maar ik ben er hartstikke wist van dat Teun Bob aankomt. Dat het net zo is, nou, dan denk ik ook nog niet hoe het gaat. Ja, dat... nou, ik hoop net als de dorst Henk en ik hoop toch echt dat Teun nog bovenaan stiert. Maar mocht het net het geval wezen, dan maar we dat net hebben, want dan mag het al in dat waren, dan wordt het echt niks meer. Dus we zullen even zien, maar ik denk dat het wel... Als je hoe die hem zien liet, dan leidt dat toch haast wel voor de hand. Ja, of er moeten dus daadwerkelijk van dichtbij orenpunten wijzen die wij net zien kennen vanuit uw positie. Nee. Laat dat ik even helder bloeien. Toch met Grint Mathies in ieder geval vooraan. Ja. En zo dadelijk op tal gezet op veranderlijke kwaliteitsvolgorde. Teun daarachter. Dus ja, dit zou de volgende wijze kennen. Het zoeken wij de Teun nog niet naar voren hier. Dan hebben we inderdaad die beide hinders terug naar de volgende ronde. Ja. Nou ja, we kunnen denk ik toch wel concluderen dat de eerste twee mij even enige weeromhoudendheid en onzin van de drafpresentatie van Mathies, maar dat die eerste twee er eigenlijk wat dat betreft uitrennen. Ja, en er is blijkbaar toch, en daar heb je al een indicatie van, dat aangezien je net bij rent. Nee. En die hebben in de tweede, of in die presentatieronde, maar in je ronde ik net draaien. In je ronde showen, dat voelt al op dat er maar in je ronde hier. Dus er is misschien wat mee. Ja, dat zou kennen. Dat wie... Hier maar 4-0 zo'n. Nou, ja. mensen, nog een hele klus hoor. Die met 4-0 zo'n, die mist. Te krijgen, soms zie je door het fraaie baan het nummer niet eens van de hengsten. En kijk, wie komt hier voorbij? 500. Dat is toch opvallend, want normaal herinneren ze sowieso het waarom. Wij namen dat net maar rond maar in je ronde en is nog ik bij de presentatie net aanwezig. Daar is hij nog even te zien. Zo er hier wat aan. Kan je zien dat er hier wat misgaat met het hinder? Als we er hem hier verstapt gaan. Dat zou kennen. Ja, nou, het rechtervoorvoet gaat net goed meer toen het eruit ging. Dus dat is wat misgang daar.
Nou, dat markeert in elk geval wat om. Misschien krijgen we daar direct nog tekst toe en uitleg over van Sabine Zwager, dat die er iets over zei. Je kon zien bij het verlitten van de ring dat er wat kreupelen. Ja. Nou, Teun al op kop. Altijd weer een mooi moment. Hengsten worden opgesteld door onze ringmeester. Is Challenge in weekend helemaal formidabel. Juist een jonge dochter kregen. Gerda ik nog ook weesje trouwens. Monique Amico in ons en dan Joet ik nog voor dadelijk een kop met ja, allemaal op de hoefslag voor de eigenaar van de winnaar. Teun. Sabine Zwaga zal de hengsten toelichten. Mathies ja, dankjewel Bert. En dan krijgen we dus toch de nummers 1 en 2 staat beetje verwachten we hier. Ja. 5 hengsten die nog niet goed gekund en door mij is die nog even blauw. Over het algemeen toch opmerken dat in deze groep de meeste hengsten toch wat moeite hadden om de balans te vinden. We hebben wel een heel duidelijk kopnummer. In Teun 505. Een hengst met een hele fraaie beleiding. Echt heel correct gebouwd. Veel rasuitstraling, hard beenwerk. Die actief stapt. En in draf heel rustig opbouwt. En dan heel mooi in zijn ritme komt. Ook in de wendingen veel balans houdt. Dan Mathies, 504. Fijn ook dat hij er weer is na een jaartje van afwezigheid. Mathies heeft een fraaie uitstraling. Hij beschikt over een mooie schouderpartij. Hij stapt actief. In de stap was hij eerst wat zoekend en later werd dat beter. In de draf laat hij een heel mooi gebruik van het voorbeen zien. Af en toe wat taktfoutjes, maar mooie momenten zaten ertussen. Dan gevolgd door Ulbe, 506. Met een hele royale voorhand, veel behang. Hij beschikt over droog beenwerk. In de stap misschien een beetje gehaast. In draf toont hij veel tact. Voldoende buiging in het achterbeen. Ja, dan missen jullie Ime 507. Maar u heeft allemaal kunnen zien, die was niet helemaal goed. Dus die heeft de baan verlaten. Ja, is wat kreupel, dat Jerweek. En dat kon ik zien bij het verlitten van de baan dat er een Bliekbe verstapt had. Ja. Een hengst die opvalt met een hele mooie halsvorm. Een hoogbenige hengst. De stap kwam vandaag niet helemaal uit de verf. In de draf heeft zich voldoende gepresenteerd. En tot slot Wardi. Een royaal ontwikkelde hengst met een sterke bovenlijn. Een hengst die ook sierlijk aandoet. En die in beweging even een beetje te druk met zichzelf had om de rust te vinden om zijn passen goed af te maken. We nodigen Teun 505 en Mathies nodigen we uit voor de kampioenskeuring. Gefeliciteerd. Nou, ik ze gewoon regelmatig hier in deze rubriek duidelijk even door de vingers. Ja. Want Mathies zit er gewoon weer bij, maar net als eerste. En dat is wel een liet beetje een indicatie vanzelf dat Teun het hier heel goed dient hier. Nog één keer beweging zetten. Nou ja, dat is het weer voor u zeker duidelijk zichtbaar. Teun weer eigenlijk foutloos. Ja. En Mathies maken taktfoutjes, had Sabine Zwager. Ja. Hij snuift vanzelf dat iemand eruit maakt, dat hij kreupel is. Dat kan natuurlijk soms heel vervelend zijn. En spontaan ontstaan en daar dorst niks aan. Nee. Nou, we zullen nog eens even van Teun genieten. Als het nog eens even oppakken wil. Ja, jongen. 504. Zou ik niet zo wel denken. Maar gauw achter het kleed, spaar die van straks. Willem 508 en Wardi 509. Ja, wat zijn ze weer sterk, wat hebben ze power. Wat laten ze zich weer mooi zien. Zijn altijd knap werk van onze voorbrengers. Dat ken al. Ja, onze voorbrengers. Ja, dat weer nog even de presentatie van deze hinders in deze groep met Teun en Mathies dus als de twee winnaars. En dan zullen we toch nog even naar Ime, die hier aan het eind van dat
rucht aan een blijkbaar toch op een manier verstapt dat het net goed zit. Want je ziet op het moment dat er omdraait, dat er aan de rechtervoorkant wat begint te kreupelen. Dat is heel wat foutgang wezen. Hij is hier nou krek voorbij en dan zie je hier, misschien dat er de krek even terugknikt en dan zie je nou dat hij wat kreupelt en dat het dus mis is en dat hij de tweede ronde net meer rennen kan. Dat is wel heel erg sneu voor zelf, Henk, en hoop je dat dat weer goed komt. Ja, rest. Ja, goed. Gaan wij eerst even, voordat we verder beginnen naar rubriek 6, naar een opname die we eerder eens maken haar oer de dressuur. Werd zo volle Friese Hindersjenburg in excelleren. Friese paarden die uitzonderlijke resultaten in de competitiesport hebben behaald, krijgen het hoogste sportpredicaat, namelijk sportelite. Dit predicaat kan op 2 manieren bemachtigd worden. Door het behalen van het sportpredicaat in alle 3 disciplines dressuur, mennen en tuigen. En door het behalen van tenminste 5 keer 60% in de Prix St. George dressuur of hoger. Her van Hal staat alweer midden in de piste. Hij zal in dit eerste blok sportelite stamboeghengsten hengsten begeleiden. We zien hier binnen Mente 490 sportelite met Gemma Sas. Gefokt bij de heer Sent in Netterden. Bezit van A. Thomas in Lunteren. Zoon van Beert. Uit de merrie Boukje C. van Anton. Afgelopen jaar was voor sportelite hengstmeente een bijzonder jaar. Een tijdelijk verblijf in Amerika bij de Frisian Connection leverde deze zoon van Beert 411 het sportelite predicaat op met Elisa Krol die hem in de Prix St. George uitbracht. Bovendien werd Meente goedgekeurd op zijn afstammelingen. Dan zag je een aantal van zijn nakomelingen ook al schitteren in de sport. Zo'n Fedde van de Paarden won de Pavo Friso-bokaal bij de 4-jarige. Vindé van Rijnwoude werd kroon en kampioen op de fokdag in Polen. Meente heeft inmiddels 2 kroonmerries en 5 nakomelingen die een AAA-score behaalden. En dat de appel niet ver van de boom valt is wel duidelijk. Wellicht begint dit jaar 2022 voor Meente 490 ook nog bijzonder op deze hengstenkeuring. Zijn 22-jarige moeder is namelijk genomineerd voor de prestigieuze titel Paard van het jaar 2021. Ook is binnengekomen Martsen 521 Sportelite AA met Harmina Halverda. Hengst gefokt bij Starking BV in Spannum. In bezit van de familie Aangeokkermaan Siegerswoude. Zoon van Dries 421. Uit de merrie Rebecca Maria H. van Abe 346. Martsen 521 haalde zijn sportelite predicaat al voordat hij het dekbrevet van het KNVPS in ontvangst mocht nemen eind 2021. Via het verkort onderzoek heeft deze hengst een plekje verworven binnen het elitekorps van stamboeghengsten. Met Armina Halverda loopt Martsen 521 lichte Tour dressuur, is zet mennen en tuigt in de limietklasse. Martsen heeft een vlijtige stap met veel afdruk en tact in de draf. In zijn galop valt de kracht op en de kwaliteit om makkelijk te schakelen. Met zijn sportkwaliteit, uitstekende karakter, fraaie rastype, nog zijn laag verwantschap krijgt hij vast volop kans in de fokkerij bij de Friese paarden. Weer begeleid, dames en heren, door de man die zelf op het hoogste niveau acteerde in de sport. Hier is adviseur van de hengstenkeurigcommissie, Hergen van Hal. Ja, dank je Bert. Je hebt nu zoveel tekst dat ik bijna overbodig ben hier. Want die paarden hebben echt al wel hele mooie dingen laten zien tijdens jouw introductie. Bedankt daarvoor. Ken ik Meinte dus niet zo goed. Wat Gem ook net aangeeft, die is ook nog maar net weer combinatie met hem. Omdat hij in Amerika heeft gelopen en daar in de lichte Tour is uitgebracht. Ik vind het wel echt een hele stoere hengst. Heel veel rasuitstraling en een heel mooi stoer type. Ook een paard waarmee je in de ring wel echt de blitz kan maken. Dus dat is al een fijn uitgangspunt als je daarmee de ring in moet rijden. Martsen daarentegen ken ik iets beter, want die heb ik in de verrichting zien lopen. Omdat hij nog maar recent is aangekeurd, heb ik hem daar ook kunnen bewonderen. En ken ik hem van de wedstrijden met Harmina. Ik vind het een hele elegante hengst, een paard met een heel luxe voorkomen. En Harmina laat al zien dat hij echt ook meer
doorontwikkeld is dan het lichte toerniveau waar zij hem in heeft uitgebracht. Als je net ook zag tijdens het introduceren. Dat hij al echt met veel gemak passage en vooral ook piaf laat zien. Daar kan hij nog echt wel meer kracht in ontwikkelen. Maar hij heeft daar echt wel een mooie techniek in. Dus dat is al wel heel knap. En hij blijft daarin ook gewoon zo fijn. Wat prettig is aan Martsen is dat Harmine hem zo simpel kan rijden op een trends. En zo licht en makkelijk kan houden in die aanleuning. Maar ook dat hij altijd zo vriendelijk orenspel heeft. En zo attent blijft op de ruiter. Vind ik altijd een heel mooi beeld. Hier ook in dat drafappiement, eigenlijk in dat opzij gaan, waardeert hij zich op, gaat hij nog meer gedragen, krijgt hij nog meer afdruk ten opzichte van de draf die hij daarvoor laat zien. Blijft heel mooi in de buiging en blijft daar ook gewoon makkelijk op lengte, fijn op eigen benen. Heel mooi beeld zo in de draf, Harmine. Dus als je zo je zijgangen kunt rijden en daarin wat kunt schakelen en je kunt tussendoor, zoals je net deed, ook nog een keer iets meer verzameling laten zien, maar net wat hij aanpakt. Dat je gewoon kunt laten zien dat hij daar al iets mee kan spelen. Dat is heel mooi hoor. Ja, dan gaat hij heel mooi klein. Je ziet ook echt dat hij al duidelijk gewicht overneemt op het achterbeen. En hij blijft weer gesloten als hij eruit moet komen in het voorwaarts gaan. Ook fijn van Harmine dat ze hem in dat kleine niet te lang door laat gaan. Goed gereden hoor. En dat je hem zo mooi voorwaarts weer eruit kunt rijden. Dat hij ook echt daar met zoveel energie niet tegen wordt gehouden. Heel mooie techniek dit, Harmine. Ja, goed zo. En dan denk ik dat je daar dan niet te lang doorgaat, Harmine, als hij het zo makkelijk aanpakt. Goed hoor. Dat je hem daarvoor beloont en op tijd ook weer eruit rijdt. Want hij laat al zoveel gemak zien daarin. Dat je ook niet te lang door moet gaan. Dat hij het dan net niet met plezier doet. Je moet er een beetje mee kunnen spelen. Dit is een heel mooi beeld zo. Laat tussendoor ook een keer een stukje stap zien. Harmina kan die daarin ook weer even ontspannen. Kunnen we dat ook bekijken. Ondertussen is Gemma met Mijnte wat galopwerk aan het doen. En laat hele keurige wissels zien. Heel mooi correct. En daarin kan hij nog ietsje meer voorwaarts blijven. Maar hij springt de wissels makkelijk door en makkelijk groot. Sowieso heeft hij een hele makkelijke manier van galopperen. Veel ritme, draagt zichzelf makkelijk. Hier ook in dit appiëment. Fijn in de buiging. Hij blijft gewoon zo licht aan die voorkant en zo makkelijk zichzelf dragen. Ik vind dat je dat goed doet toch, Gemma? Zeker als je hem nog maar zo kort weer rijdt. Hele mooie wissel. Zie je, dan kon je hem ook ietsje meer voorwaarts houden, Gemma. Goed gedaan hoor. De paard heeft zoveel achterbenen en zoveel sprong en blijft zo gesloten in dat galopwerk. Daar hoeft Gemma niet zoveel voor te doen. Dan is Harmine in het stapwerk aan het schakelen. En laat zien dat ze hem ook alweer in de hand kan stellen. En dat hij met meer energie in dat stappen ook fijn zuiver blijft. En gewoon makkelijk in die aanleuning blijft. Dat hij iets kan schakelen in dat stappen is al fijn. Dus dat je die ontspanning en aanspanning makkelijk af kunt wisselen in dat stappen. Dat laat Gemma hier ook zien. Dat je meteen ook vanuit die dat galopwerk Gemma zo ontspannen kunt stappen. En hem zo mooi kunt rekken in het frame. Dat dat paard ook echt ontspant en lengte maakt. Dat is heel mooi hoor. En dat is toch ook gewoon fijn in de elite hengsten. Ik bedoel, je bent niet voor niks een elite hengst. Je bent niet zomaar een elite hengst. Dus het is ook echt wel iets bijzonders. En het is fijn dat die paarden ook echt laten zien dat ze instelling hebben. Hele mooie pirouette daar, Harmina. Goed gereden. Je kunt ook echt makkelijk hem terugsluiten en meer gewicht overnemen op het achterbeen. En je ziet ook dat hij daarin echt meer kracht heeft ontwikkeld. Dat hij makkelijker zichzelf blijft dragen. Dat je steeds zorgt dat je hem vooruit laat denken. Harmina, als je hem zo mooi sluit en achterover houdt. En wat ik wou zeggen, het is in het elite-predicaat in het stamboek wel iets unieks. Dat die hengsten met gemak die prestaties kunnen leveren. Het zegt wel iets over de kwaliteit van de hengst en vooral ook de instelling en de hardheid. Dat die paarden op dit niveau lopen naast hun baan als dekhengst. Dat ze dit allemaal kunnen laten zien. En met zoveel gemak en plezier. Dat vind ik nog wel het meest prettig. Zit bij Harmine weer hetzelfde verhaal in dat galopappiëment als in het draven. Daar doet hij heel makkelijk in dat kleine galopperen. Blijft hij mooi zichzelf dragen. Doet hij makkelijk buigen. Blijft actief. Sluit mooi aan. En de Gemma is daar weer in een ontspannen stap.
aan het rijden. Paard volgt makkelijk de hand. Het is mooi dat hij zich zo makkelijk kan geven hier, Gemma. En dat hij zo mooi kan rekken over die bovenlijn. Heel fijn zo ontspannen stappen. Eigenlijk zo in alle 3 de gangen. Heel veel gemak, Gemma. En heeft Harmina ook. Het is een mooi appiëment zo, Harmina. Let op dat je hem daar mooi gesloten houdt weer. Dus als hij daar dan uit dat appiëment die pirouette in moet, is wel echt een zware oefening om echt gewicht over te nemen op het achterbeen. Dit doet hij heel mooi, Harmin. Ja, goed dat je eruit rijdt. En dan hou je hem op het achterbeen en dan moet hij direct uit dat draaien van die pirouette een appiëment inzetten. Wat echt wel een fitnessoefening is voor dat paard. En hou hem zo mooi op het achterbeen dan in die contra-galop. Zodat hij in dat kleine galopperen zo snel blijft. Dat is echt wel een krachtinspanning, Harmina. Mooi wissel gereden. En dan blijft hij direct ook weer in hetzelfde ritme in de nieuwe galop na die wissel. Gemma laat hier ook een hele mooie verzamelde galop zien. Ook fijn dat hij met zo'n grote galop Gemma zo mooi klein kan terugspringen. Dan snap ik als je elkaar nog niet zo goed kent dat je met zulke oefeningen als die pirouettes nog wat aan het knutselen bent. Maar je laat hier al wel een hele mooie verzamelde galop zien. Een mooie wissel, ietsje meer voorwaarts na die wissel. Dus dat jij hem zo mooi klein kunt maken, Gemma, en dat hij zo fijn gewicht over kan nemen op het achterbeen. Ook al is dat nog een beetje afstemming als je elkaar nog maar net weer een beetje aan het uitvogelen bent. Laat hij echt wel techniek zien. Zodat je hem in dat kleine zo vlug kunt houden. Het is echt mooi gedemonstreerd zo dat hij vanuit die grote galop ook klein en vlug kan, Gemma. Harmina heeft weer een actieve, zuivere stap hier met Martsen. Ik ben blij met de kwaliteit van de stap die jullie kunnen laten zien. En ook dat je eraan kunt sleutelen zonder dat je de zuiverheid verliest of de ontspanning. Dit is mooi gereden zo. Goed, doe allebei nog een klein stukje eraf meenemen. Pak nog een keer de zijgangen mee. Gemma, doe ook je appiëmenten nog een keer. Want ik heb net een paar hele mooie drafappiëmenten gezien, Gemma. Als hij daar zo mooi gedragen blijft en zo makkelijk op eigen benen. Heel mooi, Harmina. Hele mooie schouder binnenwaarts, een mooie buiging. Blijft mooi open op lengte. En hij blijft mooi gesloten op het achterbeen. Het is mooi dat je hem precies zo door die zijgangen kunt draven als daarvoor. Helemaal als je ook ziet in je proef, als je wordt beoordeeld op alle grijze zones wat meegenomen wordt in de cijfers die je krijgt op een onderdeel, is het fijn dat je alles zo mooi gedragen houdt en zo mooi op het achterbeen. Is ook dat je je hoeken zo in balans gedragen houdt en je korte zijdes. En dat hij zo fijn in de aanleuning blijft. Nou, dat geldt ook zeker voor Mijnte hier in dit appiëment. Als je ziet qua gedragenheid en gemak en fijne aanleuning en buiging, loopt hij met zo goed zo. Heel fijn draven dit, Gemma. Zie, dan kun je makkelijk klein schakelen. Je houdt hem vlug in dat achterbeen. Hele mooie verruiming. En fijn dat hij zo mooi op lengte blijft in die verruiming. Nou, zorgen dat je hem dan in die gedragen draf weer net zo scherp houdt, Gemma. Zodat je daar klein doorschakelt en hem zo vlug houdt. Dit is een mooi beeld zo, Harmina. Ja, daar, Gemma. Dat je hem zo licht kunt houden. Ik ben echt wel heel enthousiast over het beeld wat hij hier maakt, Gemma. Zo fijn draven, zo mooi gesloten. Heel lichtvoetig en heel fijn op lengte. Dit is een fijne draf zo, Harmina. Mooi voorbeen, blijft heel fijn zo naar boven denken. En dan kun je hem op het achterbeen houden. Dat hij de kracht heeft om daarin mooi gesloten te blijven en zichzelf te dragen. Nou, dat is toch wat je wil zien op dit niveau. En het is fijn zoals hier in die verzameling. Dat je net zo aan dat achterbeen kunt blijven zitten. Ja, daar. En dan laat hij echt al hele mooie dingen zien. Goed hoor. En op tijd er weer uit, Harmina. En dan zorgen dat je hem net zo gesloten houdt en net zo vlug vanuit dat achterbeen, vanuit die verzameling. Heel goed bezig zo. Wel leuk om te zien dat je al zoveel verder bent in de training en in de ontwikkeling van Martsen en Harmina. Zodat je ook daar naar de Grand Prix toe al een beetje kunt spelen met de zwaarste oefeningen en de hoogste graad van verzameling. En hij blijft zo fijn in de aanleuning. Hij blijft makkelijk zichzelf dragen. Hij laat gewoon techniek zien.
En als hij daar nog iets meer in bevestigd wordt en iets meer kracht ontwikkelt, dan kun je daar echt mee gaan scoren. Ja, goed. En op tijd er weer uit. Let op dat je niet te lang doorgaat. Doe het juist korte stukjes. Nou, dat doet Gemma ook heel makkelijk. Heel makkelijk klein wegdraven, fijn gesloten. Houdt hem vlug in dat achterbeen. Heel fijn beeld door Gemma, dat hij met zoveel afdruk zichzelf kan dragen. Dat hij gewoon die kwaliteit laat zien. Bert, ik denk dat we alles hebben laten zien wat deze hengsten vandaag wilde presenteren. Ja, heel mooi eerste blok, Hergen. Super gedaan, Hergen van Hal. We zijn trots op je voor je prachtige begeleiding. En we kijken in dit eerste blok naar Mijnte 490 Sportelite met Gemma Sas. Martsen 521 Sportelite AA met Harmina Halverda. Straks nog 2 blokjes te gaan. Dan krijgt u Hergen van Hal wederom te horen. Mensen, dit was top. En we gaan natuurlijk afstarten met een mooie eerronde van beide hengsten. Ik denk dat de firma Koopmans de muziek al heeft klaarstaan. Hier komen ze nog een keer. Mijnte 490 en Martsen 521. Martsen met Harmina Halverda, gefokt bij Starking in Spannem. Mijnte 490, de fokker, de cent uit Netterden. Kijk, kijk, kijk. Zo. Prachtig eerste blokje, Sportelite Stamboeghengsten. Indrukwekkend. Martsen 521. Mijnte 490. Gemma Sas, Harmina Halverda presenteerde deze parels van ons KFPS. Achter je scherm, klap mee. Die handen op elkaar. Tot zover de eerste blok. Straks meer van Hergen van Hal. Dank u wel. Ja, en dan eerste blokje van de dressuur. Want we krijgen eigenlijk nog meer dressuur te zien. Echt nog van een ongelooflijk topniveau straks met Mark-Peter Spaan. Want die doet op het allerhoogste niveau mee. Maar we zeggen nu eerst even naar een ander aspect van deze sport. De jurering. Want wij zeggen de hele dag hier de jury staan met zijn treien. En die hebben verstand van hinders. Eén daarvan is Popke van der Meulen uit Huddegriep. En die stiert nou bij Johanna Brinkman. Popke van der Meulen, ja, een van de treien keurmasters. Hoe is dat? Nou ja, dat is wel heel bijzonder natuurlijk als je hier steen maaien. Het is nou het grootste evenement eigenlijk van het jaar. En als je hier dan steen maaien als jury, dat is wel een heel eer, vind ik. En de eerste keuring van dit jaar is jouw eerste keer? Klopt, dit is mijn debuutjaar en nou ja, ik ga goede hulp aan de jongen, of goede hulp aan hem. We doen dat al in Steenburg, dus dat is fantastisch eigenlijk. En hoe is dat? Want jouw steen tussen 2 zwaargewichten. Ja, zwaargewichten, ja. Ja, klopt. Hè. Zij ben inspecteur, ze had het al wel een keer vaker mij beleefd. En nou ja, dat is aan de ene kant jouwt het mij weer vertrouwen, aan de andere kant jouwt het hun weer. Dus mijlkoor dan, nou ja, dan ben je weer een aardig team. Maar volgens mij zit het echt bij jou een beetje in het bloed, hè? Ja, ik ben er ook mee opgegroeid. Mijn heid had 50 jaar jury geweest en mijn paken die weer vroeger ook al karmaster. Dus ja, het zit in de game, het rent erop. En hoe binnen jou dan op dit plak kwam? Op dit plak? Ja, nou ja, ik denk toch een lange tijd mee te draaien en goed te wezen en goed je best te doen en dan kom je er. En waar letten je hem dan correct op? Wel letten we correct op. Ja, we zullen goed naar de rasuitstraling, gewoon Friese kenmerken, de lange hals, de goede bouw van het hinder, het beenwerk natuurlijk. Maar ook de stap en nou ja, mooi verheven draf, dat het zo het mooiste worden. Maar hoe dreig is dat in dit segment? Ja, dit is wel natuurlijk de top van de top. En de hengsten die willen dan natuurlijk zijn beste chinlitten. En dan wordt het wel wat een oor verhaal. Maar ja, het keuren, bloedkeuren. De beste die komt bovenop, zo'n speelt eerst. En wat valt jou op als karmaster, Hewitt?
Nou ja, het zijn al hier wel hengsten, mooie rassen, hengsten, mooie types al hier, goed verbouw. Dus ja, het is wel een eer om hier even tussen te staan. Ja, en bouwt dat de spanning ook wat op? Nou ja, je werkt op lijst wel naar de kampioenskeuring daar. Hè? Dus je wil naar een hoogtepunt af van de dag. Ja, hoe minimaal binnen dan die verschillen of die kenmerken? Minimaal aan, ja. Ja, zeker. Als je nog eens hoeveel kwaliteit dat we nog wel gewoon hebben, dat is hartstikke mooi om te zien. En ja, dat bouwt zich alleen maar op. Dus ja, de thuiswerk steeds lietser. En hoe is het om je dan te staan zonder publiek, Pigeliks? Ja, dat is wel wat anders. Ja, dat krijg ik alleen een praatje hoor, dan krijg je de sfeer wat mij van het publiek. En dan, als het dan goed is, dan jij je de meesten wordt en dan gejuich. En ja, het is wel een andere sfeer. Hè. Dat mag ik heel eerlijk wijzen. Maar ja, het is ondanks kerst dat er ook in. Dus dat is toch weer de andere kant weg. Zo maakt het weg. En hoe voelt dat nou dan? Want er zitten een heel soort mensen online te zijn. Dus er is wel degelijk een hele groep mensen die alles van je volgen. Ja, klopt. Ja, daar ben ik me wel bewust niet heel proud te bezorgen. Maar ja, dat is te veel toch misschien weer als een afstand. Dat weet ik net. Dat meint ze je naar druk om. Je doet om hengsten en hoe die zich zien en hoe die zich presenteren. En hoe is de verhouding onderling? Mooi zien treien? Is dat gelijk al een goede combinatie? Nou ja, wie bent voor het eerst dan over dit met z'n trein door. En ik moet zeggen dat de samenwerking perfect rent om mijn kant. En ja, we vullen de ander altijd mooi aan en zitten mooi op in je lijn. Dat scheelt een heel stuk. Je had wel een beetje een stream van het bolhotje op de holle. Ja. Zit het toch een beetje te strak? Ja, misschien moet er wat verhoring komen op de holle wat groter. Maar nou ja, druk hem er goed op. Ja, het is even wennen de hele dag zo'n hotje op zelfs. Ja, dat klopt. Maar hij kent nou weer op, want we gaan weer verder ja, mooi. Die moet weer gauw die kant uit, hak weer in. Die zullen eruit. Dankjewel. Succes. Ja, hartstikke leuk vanzelf. Popke van der Beulen, derde generatie jurylid Paken die het al, hij die het al en hij docht het nooit. En wij gaan weer terug met de rubrieken en dan kan hij zijn jurering weer voortzetten. De rubriek zei er weer iets jongere hingsten dan in de vorige ronde. Voor de beste match. Werftalent is specialist in flexibele arbeidsmarkt voor de logistieke sector. Werftalent is de beste talenten weer deze dat we dan krijgen te lonen komen. Er binnen hingsten die goed keurt binnen van het dekseizoen van 2020. En ja, dan hebben we toen leeftijden van 2015 tot 2016 geboren. Zij zien dus in deze rubriek. En als het goed is, beginnen we dadelijk met Wieboud 5 die zal als eerste de ring inkomen. Wieboud 5-1-1 Sport Triple A Zeewier. Door mevrouw El Hartema uit Wons. In bezit van de familie Age Okkema Siggerswoude. Wieboud, de zoon van Torben 466, komt uit een sterpreferente merrie van Doeke 287. Dan een sterpreferente merrie van Tjimme 275. Vindt zijn oorsprong in stam 34. In het najaar van 2019 ingeschreven als stamboekhengst. Z1 dressuur met 5 winstpunten, Menne ZZ met 8 winstpunten. Dat is de eerste goedgekeurde zoon van de naar de Verenigde Staten verkochte Torben 466. In combinatie met zijn moeder van Doeke 287 heeft Wieboud een relatief onverwante afstamming. Die zich daarnaast qua bloedvoering ook nog onderscheidt van de andere laagverwante hengsten. In het verrichtingonderzoek prima score, 81,5 punt onder het zadel. En 8 voor de draf. Prachtig cijfer. Verdens van Wieboud zijn royaal ontwikkeld rastypisch lang gelijnd beschikbaar bij stal de Mersken Siggerswoude. Ja Henk, want ze willen van die proeven, hè? Dat is de rijproef, de menproef en de tuigproef. Dat wordt vaak bij die test die ze dan hebben voordat ze goedkeurd worden. Maar als je dan boven de 80 punten zit, is dat per definitie goed? Of hoe heeg moet dat wezen? Nee, dat is hartstikke best. Ja. Want er worden hingsten in de skreun die zitten in 70, 2, 3, 4, 70 punten. Dat is best pittig, hè? Die hele, dat hele traject. Ja. We zullen zien wat Wieboud doet. Van verleden die wie het Boet en Aren dit uit teruggang uit deze groep. Dus benijd dat Wieboud dit hier wat verhoring inbrengen kan en hem zien laten kan. En meidwaan kan in de tweede ronde. That's the question. Dat is de vraag. Hoe zit er genoeg in? Age Okkema. Zelfs doen het hinder.
Het vakproduct van Leni Heitema uit Woens. Die zit vol spanning voor de buis thuis, denk ik, te zien. Naar haar Wieboud 511. En dat Agem zelf voorbrengt, dat is op zich al een hele knappe prestatie. Neemt even rust daar in die korte wending en probeert het hem nou weer. Nou, die in elk geval net een protte fouten. Nette presentatie. Ja. Had erbij moeten zijn mensen, maar misschien volgend jaar. Hier is nog een keer Wieboud 511. Nou, even zien naar die lange en korte zieten er nog. Als je nog wat hem justjes een beetje in en dan laat hem weer volledig komen. En als je dat het wel heel netjes beweegt, knap in de voorhand en ik sterk ondertreden van achteren. Net vol op aan te merken. Maar netjes neemt ze dan. Ja. En dat is wat oors dan hoe ze bijvoorbeeld op teun reageren. Verschil met de bloeien. Ja. Zit van stoetrijvers Visser en mevrouw MCL Veurink. Zoon van Lodewijk 431 en een stermerrie van Beert 411. Dan een stermerrie van Oepke 266. Komt uit stam 38. Ingeschreven in het najaar van 2019. L2 dressuur met 4 winstpunten. Dat is de eerste goedgekeurde zoon van Lodewijk 431. Ondanks dat hij uit een Beert 411 moeder komt, kan zelfstamming als relatief onverwant worden omschreven. Ten meer omdat zijn grootmoeder een sterpreferente dochter is van Naan 264. Wander komt uit de merrielijn van de bekende modelpreferente prestatiemerrie Wijkje, de moeder van de preferente Tjedek en Jurre. Zeer fraai, rastypisch hengst. Prima manier van draven die te zien in de verrichtingen in alle 3 de disciplines. En ook zijn voorbeeldige instelling werden geroemd. Verdens hebben veel rasuitstraling met royale voorhanden en edele hoofden. Waarvan de draf ruim en krachtig opwaarts is met ruim voldoende souplesse. Beschikbaar bij... Ja, Henk, er wordt vaak zijn edele hoofden. Ik had begrepen dat het holtje mij net te grut was. Wat shot men nou bij een holle? Nou, dat er adel uitstraalt, dat er een mooie eigen in zit, dat er mooie, net al te grote eren opstaan en dat het net te lang is. Sieberend bang, maar de helaas al verstoorde hiester had er destijds, die hier dan hoe die had een kop als een bushakje. Dat om wel heel duidelijk aan te gaan dat er een hindersteen is met een onedel hoofd. Een Fries maakt eigenlijk een mooi sprekend kopje, dat is mooi zitten. En dat betekent ik net de grutters. Nee. Hier is er mooi recht op. Ja. En mooi fijn in de kaken. Fijn in de kaken. En met name een mooi helder eeg met een prot uitstraling en vooral die mooie liedjeertjes. Nou, dit is een prachtig mooie luxe hingst. Deze wander stiet heel mooi in het rostype, zoals we dat zo graag zeggen. Nou, alle mensen weer de broeder. Mooiere muziek kan je er haast net onder zetten, ja. In ieder geval voornamere muziek net. Dat is zeker in de wereld van Frieske Hinder het geval. Ja. Een nieuwe sponsor verbonden aan deze rubriek. Ik zal eens even naar de tweede ronde zijn met Jerry Hamming. Nou, dat Ludo van der Weijden de eerste ronde die. Nou, Jerry, zet hem nog eens even in beweging. Atletisch, Heeg van de Vlier voren. Ja, en dan zie je toch dat die holle een beetje in de binnen loopt. Ja. En ja, dan heeft het hinder dan minder de gelegenheid om zijn voorvoeten optimaal uit te strekken. Het is toch wel van invloed. Het is best wel lastig. Een beetje behind in de bewegingen. Ja. Achter de schermen. Wander 4-2, jongen waarom? We jaren het straks, want we gaan nou verder met Walter 4-3, geboren in 2015. En die had een hele lege verwantschap. Dat betekent dus voor met name de Intel in het stambok een hele goeie. Het is zelfs denk ik een van de redenen best om de hiensteek goed te keuren. Die kwam met wat gewone cijfers uit de verrichting. Maar goed, alles wat er zit om hem toch te broeken. Ja. Ook ingeschreven in het najaar van 2019. En 1 dressuur met winstpunten. Wolt voert zowel via zijn vader Fabe en zijn laagverwante moederlijn onverwant bloed. Hij komt uit dezelfde Kast 362-moeder als de eveneens onverwante Omer 493. Hengst viel in de verrichting op. Dus een goede bewerkbaarheid. Aangespannen kwam hij super tot zijn recht.
bij vooral zijn mooie voorbeentechniek opviel. Furness die geborgen zijn, eerste indruk is goed, hoogbenig, voldoende rastypisch, lang gelijnd. Beschikbaar stoelterij Friese Visserdrachten, Walter 513. Ja, hier ben je zelf nog net saffelen nakomelingen van Henk. Hè? Wat dat betreft laten ze in de vak nog wat bewijzen. Ja, dat is nog helemaal afwacht zien. Maar met name dat die verwantschap is heel leeg. Hè. Die telt 9,7% maar. Ja. En dan de verwantschap 50,7%. Nou, dat beneden de sectie Jos als dat haast net. Nee, dat is een uitzondering, maar in elk geval dat komt net voor. Nou, Wutterbol hield niet meer de nadruk op lijn. Want ik in de tweede bezichtiging juster zie een aantal hingsten die mij een leeg verwantschap. Misschien mij wat twijfel, maar dan toch het voordeel van het twijfel krijgen om uitnodigd te worden voor die dagen die ze dan in de ring van dit seizoen houden in de matten. En we beetje hard dus onder het zadel zien laten kennen. Want er zijn nou juist 44 hingsten uiteindelijk troffen geweest. Nou, als dan wist dat we misschien 6 of zo een uur horen. Ja. Selectie is scherp. Zo goed is het. Ja. We zeggen in Wolter. De zoon van Faber. Toch wel heel mooi in keuringsconditie. Er is niks mis mee. Firma Visser heeft dat wat dat betreft voortreffelijk werk leveren. Nog één ronde. Nog hier ronde te gaan. 7-jarige Walter 513. Dit mooi hier uit de hoeken bij de lange zijde op. Maar het is heel lastig om die heel mooi eerkens komen wat in de nek. Hing het haast in de voorbringer aan, dan ik het nooit los te komen. Hè? Nee, dat is in dit geval denk ik toch wel wat een nadeel. Overigens dat inteelt, want ik let Jedder dat op een vergadering van het KFPS ik zei is dat de Soens natuurlijk echt op het eerste plak komt bij de fokkerij. Ja. En daar speelt natuurlijk Intel. Ik een grote rol in. Ja, zeker. Rol in. Ja, want bij het troefvakken dan kennen toch wat mankementen optreden. En dat is dan die kans is dan niet zo. Daar wordt nou heel nadrukkelijk op gestuurd. Ja, en dat stiert er zelfs boven karakter, boven sportief, boven het exterieur. Het gaat allereerst om de zoen. Ja. En dan is Intel natuurlijk belangrijk. Tuurlijk. Hier krijgt nooit last zijn van door. 3-5-3. Howard 4-4. Goedgekeurd in het najaar van 2019. M1 dressuur, daar inmiddels 11 winstpunten. Is de eerste goedgekeurde zoon van oud-kampioen Jannes 484 uit een uiterst exterieur sterke moederlijn. Zelf is de hengst ook een fraaie, moderne, rastypische hengst. Opvallend was de draf in de verrichtingen en in galop, waar vooral het sterke gebruik van het achterbeen opviel. We hadden in alle disciplines een score van boven de 80 punten. In het tuig zelfs 86 punten. De eerste jaargang Verdens van Auwert leverde maar liefst 16 eerste premies op. Verdens met een luxe uitstraling met royale voorhand. Lang gelijnd. Voorzien van een sprekend hoofd. De draf geeft ruimte met voldoende souplesse. Beschikbaar bij de Nieuwe Heuvel Lunteren. Ja, Henk, het is dan wel opvallend natuurlijk. Dat is bij hoe neem je dat? Die zondagen dat ze... ja, de test. De test. Dat die bij de test eruit kwam in een tuigerij maar zijn 86 punten. Dat is toch wel echt heeg, voornaam, goed. Dat is heel best. Royaal boppen het gemiddelde kerstversissen. Ja, dus dit zuur dan ik eigenlijk een tuighinderwijze kennen. Ja, maar ja, bij de Nieuwe Heuvel in... wordt net tuigt. Nou, ja, nauwelijks. Net nauwelijks tuigt. Ja. En dat vinden wij als tuigmeester eigenlijk aan de ene kant wel heel spittig. Dan komt u de tuigverraad en wat kun je hem er aan doen om dat wat beter te krijgen? Ja, dat is heel lastig om daar een oplossing voor te bedenken. Het begin is, wat we van de week hier al zien laten, de Young Riders competitie van jonge mensen in aanraking te brengen met tuigsport. En op die manier mogelijk de oerstap naar de nationale sport mogelijk te maken. Maar we zorgen eerst even naar die Auwert en als hem naar Sagen zoals met name voor. Dan is er wel lienig als een lekker, zoals ze kennen. Komt achter
net iets mooi. Ja, dat is toch wel belangrijk, hè? Want we zorgen die mooie toch de strekking, die voorwaartse strekking in de benen, maar dan moet dat achtereind echt meekomen. Dat moet hem onder het lief zetten. En dat is nog wel eens een probleem bij ons. Want mensen heel vaak alleen maar zeggen naar wat zijn hiest voor is. Maar de motor zit achter het vermogen. En als je lang van je hinder plezier hebt willen, dan moet je een sterke, krachtige achterhand hebben. En hoe docht ouwe dat? Nou, doet het voldoende. Hij mocht voor mij wel iets meer zitten weer nog achter. Ja, dan Arend, ik zei het al, Arend en Boet, de laatste beiden in deze rubriek. Verleden die gang die naar de tweede ronde gaan. We zullen zien hoe ze dat dit hier doggen. Door met Arend 5-1-5. Triple A, 6 jaar. Ja, van de Fokkers familie D. A. Dijkstra en M. Dijkstra, Berlicum. Zijn ook de eigenaar samen met de familie Valmer in Lunteren. Arend is een zoon van Jouwe 485. Een ster AA-merrie van Hartse 425. En dan een stermerrie van Dortsen 420. Komt uit stam 161. 3 jaar geleden goedgekeurd. M1 dressuur 9 winstpunten. Behoort tot het eerste duo zonen van Jouwe 485. Vraag typisch hengst. Die in de verrichtingen opvallende progressie toonde. Bleek een hengst met een fijn karakter. Echt allrounder in alle 3 de disciplines. Een score van boven de 80 punten. En afgelopen jaar won Arend 5-1-5 in zijn leeftijdsklasse de Young Vision Dressage competitie. Eerste jaargang verheurens van Arend waren ruim ontwikkeld, hadden sprekende hoofden en een krachtige draf met ruim voldoende lichaamshouding. Ook weer beschikbaar bij de Nieuwe Heuvel Lunteren. Ja, Arend komt dus wel in de dressuur uit. 1-5. Ja. En komt in de dressuur uit en ja, West-Dieter is even zien. Die wil ik correct zijn. En bij de film Volmerik in Lunteren. Oh, in Lunteren, ja. En we standaard haast bij alle hingsten dressuursport oefenen. Ze hebben ik het geluk dat ze daar een aantal hele talentvolle en professionele Amazones ter beschikking hebben. Want dat is natuurlijk van grote invloed. Hè? Wie zit erop? Ja. Als er minder tuigd wordt, giet er dan ik wat verlen? Dat zou ik schande vinden, want ja, waar is de Vries eigenlijk ooit verneemd mij worden in de 50er jaren terug het optreden van de CS. En zeker ik de kwadrieën die we hier bij betrekken moeten, die in 1963 met de opening van de Frieslandhalf voor het eerst optreden met 8 enkelspannen. Voor de CS, boer of ja, de rieder en de bijzitster, de boer en de boerinnen in het Fries kostuum. Dat is nog altijd een beeld wat tot de verbeelding spreekt voor een hele protte mensen. En het zou schande wezen dat dat beeld net meer in Friesland en de boet te zien wezen zou. Net we zien wat Arend er onderhand hier met Edwin Gotter van maakt. Had ik nog duidelijk zien balans vinden. Toch groot verschil zijn in de presentatie bij verschillende hingsten. Ja, zeker. Ze is toch wel krachtig hier. Ja. Tour en 4. De paarden met het prachtige Friese paarden. In dit geval Arend 5-1-5. Kan ik maar moeilijk het ritme vinden. Ja, heel lastig. Nou, dan moet het nou direct op deze lange zijde naar de uitgang. Ja, dit wel hele sterke momenten hier in het tweede deeltje. Hier maar ja, je merkt ik aan het applaus dat zo normaal in de zaal ik echt zou wezen. Het is wel een verschil met verleden hier. Er zit je nog in ieder geval een peermeester en er is nog een oude wat reactie. Maar dat weer Arend en dan laatst in deze groep is alweer Boet 5 in je 6. Dat 2016 geworden. Aan de stermerrie van Uldrik 457. Daarachter een sterpreferentenmerrie van Sietse 385. Komt uit stam 54. 3 jaar geleden goedgekeurd. L2 dressuur 19 winstpunten. Worden dus tot het eerste duo goedgekeurde zonen van Jouwe 485. Moet een opvallend vraagtypisch hengst met een sierlijke beleiding. Was de verrichtingsstopper van het Centraal Onderzoek in 2019. En onder meer een uitstekende 9 voor de stad. Eerste jaargang Veulens waren lang gelijnd, royaal ontwikkeld.
Met voldoende rasttype en sprekend hoofd. Ook gestationeerd bij hengststation de Nieuwe Heuvel-Lunteren, de hengst Boet 516. Ja, zoals ik al zei, vorig jaar is uit de groep teruggang. Ja. Een ronde verder. Dus dan verwachten we toch wel wat Alweer van, de want laatste in deze rubriek aangeboden. Wel een hele mooie rastypes heen, hè? is er een hier ouder en hier wiezer, denk je dan? Ja. Specialist in de hier flexibele meer beleerd. arbeidsmarkt voor de logistieke sector. Ja, er wordt natuurlijk enorm werken, enorm trainen bij deze hinders. Hè. Die mensen die gaan ik haast nooit op vakantie van hem, ik vaak wel. Ze zijn altijd met de hinders aan de gang. In de zomerperiode ga je personeel. verhoudingsgewijze natuurlijk ik de meeste wedstrijden. Dus dan mag je de baan in. Nou rent Boet nog maar op L2 niveau, dus die stiet nog gewoon het begin van zijn loopbaan in de dressuursport. Ja, dat is echt leeg in de dressuur nog. Ja, L1, L2 en dan ga je staan gewoon naar M1, M2, Z1, Z2. En dan kom je pas in de hegere dressuur te landen. Maar goed, hij had zijn eerste schreden in elk geval zetten. En zoals dus voor hier heel goed jugend koprenner in die rubriek. Ik ben benieuwd dat Joert ik volk ook krijgt. Wel een hinder een hingst die heel populair is bij de fokkers. En inderdaad zat beter uit. Ik al zei, ik had zelf van zeg maar, ik een aantal vrouwen van Schumann die het heel mooi bouwt en ik een hele grote eerste premies kreeg. Dus we zullen zien. Wat betekent dat is de eerste premies krijgen? Nou, dat is bij een vallen dat het heeste behelberen. Dat is ook op basis van een puntensysteem. Waarbij het beoordeeld worden op ros, bouw en voortark en stap en draf. 5 kenmerken eigenlijk. Waarom worden dus ik al keurd, hè? Ja. En dan krijg je een eerste premie krijgen, dan krijg je een tweede krijgen, een derde of niet geprimeerd. En dan markeert er wat aan. Maar ik wil even zien wat Boet u hier voor het over in de piste. Liep het een paar keer ergens van te schrikken. Ja, kennen hè, van die reclameborden. Ja, van een luchtweerspiegeling of wat dan ik maar. Ze kan soms zomaar in de war wijzen. Ja. Nou is een Fries dat net zo gauw. Bloed toch een hingst, maar een schitterend mooi voorkomen. Ik Boet had moeite om in het ritme te komen. Ja. Ja, het is niet een 2-3 passen en dan is het weer mis. Het zit ze net mij wat dat betreft. Toch wel een... Wat je het vaker zo en dan denk je, hoe kan dat? Het valt mij op dat het duurt echt regelmatig gebeurt. Je hebt het idee dat over het algemeen iets minder is. Ja. Nou goed, we zullen zien hoe de jury er zin was. Dat had ik al zei, Arend en Boet wie in het verleden die de nummer 1 en 2. In omgekeerde volgorde. Nu komen de hinders weer binnen, alle seis. En dan zullen we zien op wat voor tol, op wat voor volgorde, als de jury deel zet. Als ze hun dat gesprek een ritme toch gewoon rekken of net. Ja? We zullen nog even naar Boet hier. Hè? Ja, toch. Henk, zullen we dan toch even genoeg? We gaan nou er wel een paar knappe momenten. Ja, dan giet het front ietsje voort. Ja, nou wil het front er weer op zetten, maar dan springt het voor dadelijk weer gewoon in galop. En dat is net constant, maar die paar passen daarvoor, die winnen toch wel van een bepaald niveau dat het toch wel heel knap is. Ja, hier maar de jury dan echt even terug in de zin. Ja. Ja, dan ben hij als ze dat doen. Want je in bouw en in het totaalbeeld speelt die hier denk ik wel heel nadrukkelijk een goede rol in dit vermidden. Alleen is het in combinatie met de presentatie in draf voldoende. Van mezelf heb ik hier net een uitgesproken favoriet bij. Dat ik zeg van die komt op kop. Nee, het enige wat ik steeds ken is dat Arend en Boet het verleden, die hier net een echte uitzitter. Misschien niet waar die iets minder winnen.
Maar de favorieten die het ik net helemaal zien. Dus dan komen er meer elementen bij. Echt de reputatie, denk ik. Ja, het is onder jury om daar uiteindelijk uitsluitsel te doen. Ze zijn er nu aan het delibereren. Ja. Vooralsnog is de volgorde zat die wie. Ja, de catalogus. Ja, maar ik verwacht je daarin toch nog wel een verschoning. Zeker dat. Thierry Schots maakt de mooiste plaatjes vandaag op de online hengstkeuring van het KFPS. We gaan eens kijken wat de jury in gedachten heeft. Ja, wat we volgorde krijgen. Welk ieder wat Steemlo, welk ieder wat oerstekken. Want ja, zo komt uiteindelijk de volgorde nodig in de beide favorieten. Eigenlijk in de laatste beide posities. Maïsa, Steemlo, Matse oerstekken. Of komt er toch een verrassing? Komt er een van de orenhinders in de tweede ronde te lonen? Nou, Henk, dus zei het al, die duidelijk zit je net in deze groep. Dus het is nou echt wel heel wat jurywerk. Nou ja, en dat hebben we al eerder gedaan. Dan kinderbollensoer Wageningen een rol spelen die Doe en ik hierbij vanuit onze positie never nooit zien kennen. Nee, we hadden er wel doel hoor. Dat denken we. Nou, nee, dat vooral maar aan de jury, hoe zou ik zeggen. We zullen eens even jaren, want Bert zet ze no op volgorde. Hij had een uitsluitsel van de jury, dus ik neem aan dat er dat nou docht. Mag even deze kant op. En 5-13 mag volgen. Bij de hengsten mogen achteraan aanstarten. Dus 5-12 achter 5-16. 5-13 achter 5-12. (5-11) mag achter 5-15. Nou, 5-15 een beetje even aanstarten. Mensen, we gaan opstellen op kop geplaatst Auwert 5-14. Jurgens aan. En dat Auwert 4-14 als eerste. Ja. De droog. Marije van der Werf en Anne Brouwer van Werf Talent rekken de prijzen uit. Zo dit de dames en heren dag al actief. Op kop geplaatst Auwert 5-1-4. Namens het bestuur en Wiersma in ons midden betrokken bij de huldiging. We gaan luisteren naar de voorzitter van de Hengstekeuringcommissie, Sabine Zwaga. Ja, dankjewel Bert. Rubriek 6. Mooie rubriek, 6 paarden. Paarden die zich over het algemeen in de stap wat meer mochten geven. Op kop geplaatst Auwert 514. Een moderne luxe hengst, fraai gemodelleerd. Hengst met een hele mooie voorhand, lange koten. Die voldoende stapt en in draf een heel mooi voorbeengebruik laat zien. En als hij een beetje in zijn ritme komt, had hij ook een paar hele mooie passen ertussen. Op de tweede plek de best stappende hengst van deze groep, Arend, 515. Ook weer een hengst met een fraaie beleiding, goede bovenlijn. Die, zoals net gezegd, goed stapt. Zul je toch dat Boete wat zitten had, hè? Lengte in de passen. Ja, in de draf had hij wat veel energie te verwerken. Het kost hem moeite om dat om te zetten in veel balans. Maar dat kan hij misschien zo meteen nog gaan proberen. Dan een hele mooie derde plek voor Wieboud 511. Wieboud is een grootramige, hoogbenige hengst. Die in de stap iets meer lengte en iets meer lichaamsgebruik zou kunnen laten zien. Maar ons wel trakteerde op een hele goede presentatie in de draf. Met schakelend vermogen, een krachtig achterbeengebruik en een mooi gebruik van het voorbeen.
Dan het plaatje van een hengst Boet met het prachtige hoofd, veel behang, heel veel rasuitstraling. Boet die was er misschien met zijn hoofd niet helemaal bij. Hij bleef wat druk in zijn presentatie en kwam in zijn beweging iets minder uit de verf dan vorig jaar. Maar een hele fraaie hengst. Dan gaan we naar Waander 512. Dat is ook zo'n hengst die voor je staat en met heel veel trotse uitstraling naar je kijkt. Het is een paard die harmonisch gebouwd is. Die in stap vandaag helaas wat ongelijkheid in zijn passen liet zien. In draf een mooi voorbeengebruik liet zien. Maar ook daarbij wat meer balans zou mogen tonen. En dan tot slot Wolter 513. Wolter wordt hier in een superconditie gepresenteerd. Hij mag zich meer geven in de stap. En ook in draf zou hij iets meer zweefmoment mogen laten zien. Maar een uitstekende conditie waarin deze hengst wordt gepresenteerd. We nodigen Ouwet 514 en Arend 515 uit voor de kampioenskeuring. Gefeliciteerd. Ouwet en Arend terug en Boet in het verleden die net. Nou ja, dan wil je dat toch een beetje verstraft. Maar er wil ik heel duidelijk bij zijn. Arend, vooral ik, vanwege de mooie stap, liet zich ik in het rondje wat minder zien. Een beetje te wild, een beetje te onstuimig. Maar toch in de stap wel. En dan gaat Arend wel terug. Dat wie dus voor Boet echt net zag. Nou ja, we zullen aan zien dat Arend dat eventueel in het rondje ik nog zien laten kennen. Want dat hopen de jury ik, dat in de tweede ronde dat ze wat meer te zien krijgen van de mogelijkheden van Arend. Maar ik denk dat in ieder geval Ouwert, de eigenaar van Ouwert, er heel blij bij binnen. Dat hij nou een ronde verder is. Nou, in elk geval een mooie dubbelslag van de nieuwe heuvel in Lunteren. Maar de ingen A en ingen B in deze rubriek. En A gaat toch echt nog heel verdienstelijk op het brons dat we dan zeggen mij zien wie bouwt. 516. Maar in de commentaren moeten we toch wel destilleren dat er hier en daar wel wat opmerkingen maken binnen over met name de regelmaat van de verrichtingen. Dat wie u zeker opvallen dat die regelmaat er eigenlijk in deze ronde nauwelijks wieën. Nou goed, we hopen dat het straks bij de volgende rubriek beter is. In eerste instantie moeten we daar nog even op wachten. We gaan eerst eens even naar, want we zien dat iedere keer die voorbrengers. En dat is best een zwierwerk, dat is een vak. En hoe werkt dat nou precies? Collega Johanna Brinkman, praat maar hier van die voorbrengers. Goedemiddag, Reinder Agricola. Ja, dat klopt. 22 jaar oud bist je. Ja. En dit is die tweede hiestekeuring als voorbrenger. Klopt helemaal. Hoe gaat het? Ja, het gaat hartstikke goed. Onze favoriet is natuurlijk terug, Jurre. En die maakt zijn kwaliteiten straks weer in kampioenskeuring met de zien. Ja, en hoe spannend is dan daar voor jou? Ja, natuurlijk hartstikke spannend. Vooral als je een grote favoriet hebt. Dan luidt de druk wel op die schouders om goed te doen natuurlijk. Ja, die druk die viel de hele dag wel. Ja, nou ja, een beetje. En als hem dan beter is, komt het wel meer. En als hij in één keer bezig is, dan is het wel klaar. Dan gaat het helemaal om het hinder. Hoe werkt het nou zo'n moment daar dan? Ja, gewoon een beetje rustig blijven. En dan moest ik gewoon vergeten. En een beetje goed eten en drinken, kan ik me vaststellen. Ja, goed want het is sliepen. Goed sliepen. Ja. En vooral goed drinken, ja. Ja. En dit is die tweede hiestekeuring, dus de best, nou ja, de hast het trouwens nog net heel en dal ondervoeren. Nee, de sfeer op het publiek is eigenlijk, als publiek zelf, maar net als in de baan. En hoe is dat? Want ja. Dat is natuurlijk hartstikke jammer. Je wil natuurlijk mooi voor 10.000 man gewoon het beste laten zien wat het hinder kan. En dan ben je nog 2 keer online. Ja, het is mooi dat het er ook iets, maar je hebt het publiek erbij. En werkt dat dan misschien beter voor zowel het hinder als voor jou? Ja, dat denk ik wel. Voor de jonge hengsten misschien net. Die hebben wel lekker de rust. Maar voor de oudere hengsten, die kikken erop. Ja, dat bespeurst wel aan die hengsten? Ja. Die hadden het wel echt nederig. Die kikken erop. Die vinden dat mooi. En dan dus nou extra hun best aan. En hoe gaat het dan bij Jurre? Ja, Jurre is wel zo cool. Die weet gewoon als we de baan in gaan. Het moet gebeuren. Dan stiet hij ervoor en dan doet hij het best voor die. En trainen je dan echt specifiek op zo'n keuring zonder publiek? Dat net, nee. Gewoon net zo krijg ze zoals. Gewoon, de training krijg ze als mooi publiek. Ja.
Ja, en dan is dan Azen weer het moment. Hoe viel dat nou? Dat staat weer de bak iemand. Ja, dat is natuurlijk wel spannend. Maar hij is nog een jonge hengst. En dan met Jurre weer. Maar dan geven we er weer voor. Ja, is dat een beetje die adrenaline wat vast horen? Die is de verneden gast? Ja, zeker. We laden dus ervoor op. En dan geven we er weer voor. En die seconde ben nog aardig wiet. Maar aan het eind van de dag is dat wel oorzaak. Ja, die ben ze wel bruin, ja. Nou, een soort succes nog, Joert. Dankjewel. Ja, voorbrengen. Ik zei al een vak. En Reiner Agriek ook is een van die meesten. Voorbrenger onder de oren van Jurre, de kampioen. En hij had Joert nog wel even een paar keer dat hij de ring in mei. Gaan wij eerst eens even 4 mei. We gingen het Jedder op Dijk al vaak over de dressuur. Nou komen we eens een keer naar de absolute top van de dressuur met Friese hinders. Met Mark-Peter Spaan en zijn hinder Elias. Dat is echt genieten. Tweede blok, sportelite stamboekhengsten van ons KFPS. In dit blok 1 hengst binnen. Elias 494, sportelite. Elias is het paradepaard van de Friese paarden dressuur. Werd paard van het jaar 2019, is internationaal Grand Prix paard. En leverde met zijn prestaties een belangrijke bijdrage aan het lidmaatschap van de WBFSH voor de Friese paarden. Hier is Elias 494 en zijn rijder Mark-Peter Spaan. Ze hebben inmiddels een indrukwekkende palmares en een lange lijst met internationale successen. Ze zijn een waarachtig ambassadeur voor het Friese paard. En dankzij zijn sportprestaties verdiende Elias ook zijn goedkeuring als KFPS stamboekhengst. En zijn eerste nakomeling ontving het sterpredicaat. Hoe mooi is het dat deze 13-jarige eigenlijk elk jaar op de hengstekeuring laat zien in topvorm te zijn onder het zadel. Zijn vader Jorn was startgerechterd in de Grand Prix. En zijn moeder Maaike Brechtje kroonsportprestatie verdiende op haar 7e jaar ook al het sportpredicaat. Met Elias in de ring viel als kijker maar 1 ding te doen: genieten. Vader dus Jorn, moeder Maaike Brechtje van Maiko, gefokt bij de Demro Stables in Mierlo. In bezit van Linda Anel Soensval, gereden door Mark-Peter Spaan. Prachtige prestaties, onder meer in Qatar. Een top 10 prestatie in de finale al daar. Dus zo kan ik een hele lijst van prestaties noemen. Maar dat doen we niet. Want we gaan weer luisteren naar de man die deel uitmaakt van de berichtingsjury. Die de hengstenkeuringcommissie de adviezen meegeeft. Die vanuit de sport zelf heel veel kennis meebrengt. En ook als jurylid het woord aan Hergen van Hal. Goed, dankjewel Bert. Ik zit hier al even te genieten van wat Peter laat zien met Elias. Qua gemak en uitstraling. Niet voor niks is dit paard echt een ambassadeur van het Friese paard en het Friese paardenstamboek. Wat hij laat zien in de dressuring en dan in de internationale sport is wel heel knap. Het zou leuk zijn als we daar meer paarden zouden hebben die dit laten zien en zoveel gemak hebben in het verzamelde werk. En daar ook nog zoveel blijdschap in uitstralen. Ik vind het heel knap. Peter, als je hem zo aan kunt spannen en die aanleuning zo fijn kunt houden. Daar heb ik het al eerder over gehad. Dat de aanleuning en de harmonie en de lichtheid en het gemak wat je uitstraalt met je paard in de dressuurproef. En dat steeds zwaarder telt en dat ook een hogere score oplevert. En dat is in jouw rijden, maar ook in het gemak wat Elias hier laat zien. Hele mooie uitgestrekte draf. Dus hij blijft gewoon in dezelfde houding. Hij blijft heel makkelijk met de oren erop. Het paard heeft zo'n sympathieke voorkant en zoveel uitstraling. Dat is al een heel fijn uitgangspunt als je daar de baan mee inrijdt. En hier laat hij zien waar hij goed in is. Dus in de Grand Prix wordt gevraagd passage, piaf en de overgangen daartussen. En hij blijft heel mooi gesloten. En Peter kan daarin hele kleine versnellingjes vinden in de hengst. Dus hij kan heel makkelijk regelen dat hij heel klein of heel groot op een kleine hulp kan schakelen. Dat is natuurlijk wel het toppunt van africhting en wat je wil laten zien in die verzameling. En dan is het fijn als je dan vanuit die de meeste verzameling, het zwaarste werk, zo ontspannen weer in een uitgestrekte stap kunt uitkomen. En dat is wat in de proef ook gevraagd wordt. Dan heb je hetzelfde lijntje passage, piaf, passage. En dan direct uit de passage
ja, moet je toch die gelaten stap weer kunnen vinden. Wat soms nog wel lastig is als een paard zo scherp is en zo aanstaat. Maar laat Elias zien dat hij toch heel veel gemak heeft in het echt maximaal aanspannen en maximaal ontspannen. En direct ook een hele mooie, zuivere, uitgestrekte stap. En een hele mooie, gesloten, zuivere, verzamelde stap laat zien. En dan weer directe overgang naar de passage. Nou doet hij dat heel mooi gesloten en gelijk vanuit het achterbeen. Dus komt een hele mooie reactie. Nou is die overgang een apart cijfer. Maar zie je al deze zware oefeningen. Fantastische Piaf hoor. En het blijft zo makkelijk licht en neemt echt gewicht over op het achterbeen. Hij blijft mooi gesloten. Zie, dit is dus ook waarmee Peter in die internationale Grand Prix rubriek echt kan scoren. Wat ik wou zeggen, die verzamelde oefeningen zoals die Piaf en die passage en die overgangen, die tellen allemaal keer 2. Dus tel maar op, als je daar hoog op kunt scoren, dan gaat je score omhoog. En datzelfde geldt voor de stap. Als je die uitgestrekte stap en die verzamelde stap zo mooi kunt laten zien, ja, en het gaat keer 2, dan is het fijn dat je daarmee je score omhoog kunt krikken. En dan gaan we vanuit het verzamelde werk in de draf gelijk door in het verzamelde werk in galop. Dan laat Elias zien fantastisch te kunnen sluiten en echt te zitten. En hij blijft daar heel mooi gebogen en heel fijn in de aanleuning. Echt een hele mooie pirouette naar links en een mooie wissel erachteraan ook. Dus zoals je hem daar op het achterbeen hebt, als je dat in de baan kunt laten zien, dat je hem zo terug kunt sluiten. Zodat je echt dat ritme houdt, dat hij echt gewicht overneemt op het achterbeen. Prachtig dit hoor. En hij blijft zo licht aan die voorkant. Het ziet er eigenlijk uit of het vanzelf gaat. Dus het is echt wel een waardig ambassadeur. Het is jammer, Peter, dat je nou niet hier met volle zalen met publiek zit die helemaal uit hun dak gaan voor alle kwaliteiten die je laat zien. Dus dat moeten we er maar een beetje bij denken. Ik hoop in ieder geval dat iedereen ervan geniet als je hier gewoon zo veel gemak laat zien in de zware oefeningen. Hele mooie wisselserie om de 2. Nou, goed dat Peter daar even de tijd neemt. Hij zit niet in de proef, dus je moet soms ook even ietsje tijd nemen om hem gewoon precies te kunnen plaatsen. En laat daarbij weer hele mooie wissels zien. Dat is goed aangevoeld. En zo knap dat hij zo gesloten kan blijven en zo groot kan. En meteen ook weer zo klein. Echt weer op het achterbeen terug. Dus Peter kan ook echt de overgangen heel mooi markeren. Echt duidelijk laten zien hoe hij hem op het achterbeen voorbereidt. En ook weer op dat achterbeen terug kan krijgen. Dat die hele uitgestrekte galop zo mooi op dat achterbeen blijft. Ja, perfect gereden Peter. Heel mooi. En dan blijft hij ook veel meer ontspannen door die wisselreeks. Dan heeft hij een hele mooie serie om de 2. En meteen weer een overgang naar de draf. Met een hele makkelijke verruiming. Dat wat we net in de galop zagen, dat hij zoveel power heeft in dat uitstrekken. Dat heeft hij hier ook in dat draven. En fijn als hij zo gretig wordt. Want ik bedoel, die energie heb je wel nodig in die proef. Want het is echt wel een zware klus om die proef te rijden. Want er is eigenlijk geen rustmoment in die Grand Prix voor het paard om even bij te komen. Het is steeds maximaal aanspannen. Dat je met dat vuur wat het paard heeft om het zo voor je te doen, toch wel die lichtheid en die ontspanning en dat gemak kunt houden. Dus hier ook in jouw laatste lijn passage, Piaf, passage, waar je de proef mee afsluit. Nou, dan moet je nog wel genoeg go hebben om te laten zien dat dat paard nog steeds aan de hulpen staat. Nog steeds die Piaf en passage kan laten zien. Heel mooi gereden. Ja, Hergen zei het al, perfect. De perfectie nabij. Mensen, Elias Sportelite, een van de paradepaarden, een van de ambassadeurs van het KFPS. Hier geweldig gepresenteerd met Mark-Peter Spaan. Hebben genoten van Elias 494. Ik denk dat de firma Koopmans er nog 1 keer muziek achter zet. En als u nu thuis, achter uw scherm, eens even een beetje meeklapt op de maat van de muziek, maar dan een beetje harder, dan kunnen we u in Harig net horen. Laat het horen voor Elias 494 en Peter Spaan. Kijk, en ik hoor u al.
zien aan bij. Weer galoos mooi. Wat een kwaliteit. Wat een hengst. Hier is nog eenmaal Elias 494. Top. Kon de mensen achter hun scherm in pannenken horen meeklappen. U hebt het geweldig gedaan. Mark-Peter Spaan, ja, ambassadeur van het Friese paard en ja, Grand Prix dressuurruiter. Met Elias hier vandaag in de bak, helemaal leeg. Hoe is dat? Ja, dat is eigenlijk super relaxed. Hè? Ook had ik heel mooie gelegenheid om op te warmen. Ja, alles wordt... Overal wordt een beetje rekening gehouden dat er zo weinig mogelijk paarden en mensen in dezelfde omgeving zijn. En dat is natuurlijk als een voorbereiding ideaal om iets moois te laten zien. Natuurlijk, als er publiek bij is, dan is er meer sfeer. En dan gaat het paard ook mee met de sfeer. En dan gaat het misschien dan nog iets expressiever maken. Hè? Het is wel een beetje tekenend voor de tijd die achter ons ligt, het jaar wat achter ons ligt. Want ik neem aan, heb je afgelopen jaar nog voor publiek kunnen rijden? Ik heb nog 1 wedstrijd voor publiek gereden en dat was in Qatar. Maar dat was natuurlijk ook al met regels, met coronaregels. En de sfeer is niet meer zo ooit geweest als voor het coronatijdperk. Hè? Toch, we noemden het al, dat jaar, vorig jaar was natuurlijk eigenlijk niks aan. 2 internationale wedstrijden, de rest allemaal gecanceld. Hoe ziet 2022 eruit? Ik heb mij voor de Wereldbeker van Göteborg in Zweden opgegeven. Die is nog niet afgelast. Alle andere wedstrijden zijn voorlopig afgelast tot april. Hè. En ja, het mooiste zou zijn, hij is er klaar voor. Ik sta eigenlijk te popelen om te kunnen starten. En ik heb in december nog een nationale wedstrijd meegedaan. Gewoon om te zien dat ik dit vormbehoud heb. En om toch met die wedstrijden geconfronteerd te houden. Maar het liefst zou ik naar het buitenland willen gaan. Hè? En daar het Friese ras verder promoten. Ja. We wensen je heel veel succes. Bedankt. Dank u wel. Nou ja, lid, we hopen dat Mark-Peter Spaan echt weer het roetlaan in kan. Dan kennen wij het al een jaar en dan komt er een eind aan die coronamaatregelen. Maar goed, dat wens ik je wel een hulskof. We gaan over naar de orde van de dag. En dat betekent dat we naar de volgende rubriek van Jongeren Hiesten te lanen komen. Maar een stuk als fjouwer in rubriek Zoon. Van de ingeschreven Stabel Krijgste goedgekeurd vanaf het dekseizoen 2021. We gaan door met Beent 517, sporttrippel aan 6 jaar. Fokker-eigenaar T. Fopma in Gouw. Zoon van Hessel 480. En een model sportmerrie van Tjalle 454. Dan een stermerrie van Gjalt 426. Komt uit stam 103. Goedgekeurd in het najaar van 2020. L2 dressuur 4 winstpunten. Men een ZZ met 6 winstpunten. Beent 517 behoort tot de eerste beide goedgekeurde zonen van de in Amerika gestationeerde Hessel 480. Hengst is door zijn grootramige en zijn royale front een imponerende verschijning. In de verrichtingen viel de uitstekende stap op, beoordeeld met een 8,5, maar ook zijn souplesse. In de menproef hoge scores, 86,5 punt totaal. Beent 517 beschikbaar bij Stal de Mersken, Sieges Woude. Ja, eigenlijk een heel grut hinder, hè? 79, daar gaan we er weer in. Dat is echt van een hichte. Enorme statuur. Ja. Wat is het nadeel dat een hinder te grut is? Dan valt dat wel wat aan. Aluminium of grut is. Ramen, deuren, schuifbuien en gevels. Daar ben ik, mensen die vinden ze nooit grut genoeg. Ik vind een Fries hinder, een hiest mij dan om mij een keer in 68, in 70 worden. Maar dan moet ik haast stopje mee goedkeuren wat mij betreft. Het mooie, Fries typische giet er een beetje uit, vind ik. Maar
misschien ben ik van het oude stempel wat altijd wel belangrijk. Dus daar vind ik een merrie van tussen 61 en 64 ik nog altijd het ideaalste model eigenlijk. En waarom vies dat het Friese model er dan een beetje verlengd hier? Als het juist dat ze nog mij in de 50er, 60er jaren op een boerderij gemiddeld in 50, in 54, in 56, in 57 winnen, dan hier is het van in bopper in 60, dat bij al een kost van hinder. En nu zitten we al op 70. Nou, als dan de lijn trolloekers dan kan ze het 22 hier wel 81 werden. Dat is de vraag of dat er wenselijk is. En dat giet ik ten koste van het belasten van het onderstel, zeg maar. Hè? Ja. Het fundament, de voeten. Nou ja, de nadruk leid ik op die zoens, dus dat zullen ze in de gaten houden. We zullen even zien wat begint hier in de ring zien lid. Rint mooi gedragen. Maar een hele hoop statuur toch ik. Maar een mooi front erin. Het is wel een, Piet Hettinger zei dan vroeger, een vaderpaard. Toch zien uitstraling. En hij had natuurlijk wel echt die rastypische kenmerken ik wel. De stut stiert helemaal omheen. Ja. Het kan enthousiasme wezen. Ja, dat is opvallend. Maar die ben er meer, hè, die dat dan door. Als ze dan niet aan rond te komen, lacht op muziek, dan gooien ze de stut even op een reg. Maar ik vind dat er heel netjes net is een band uit de vakkerij van Ties Fopma in Gouw. Die is in paradehinder, deze band 500 en zandje. Wat een statuur zat er daar in de hoeken stiet. Als je het door de hele wereld heen hebt. Dat is wat dat betreft een fantastisch beeld om te zien. Ja. Friso 4 en 8 is de tweede die hier in deze rubriek komt. Dat ik al zei, het is maar een liedse groep, het is maar 4 hinders. Ja. John van Hessel 480. Oh ja. Een stermerrie van Jisse 433. Dan een sterpreferentenmerrie van Anton 343. Komt uit stam 121. Ingeschreven najaar van 2020. L2 dressuur 27 winstpunten. Friso behoort samen met de vorige hengst tot de eerste goedgekeurde zonen van de Norbertson Hessel 480. En is ook de eerste hengst uit de betrekkelijk onbekende merriestam 121. In de verrichtingen liet hij uitstekende inzet zien. Leverde hem in alle 3 disciplines een puntentotaal op van meer dan 80 punten. In de draf liet de hengst een heel mooi beeld zien. Ja. Vorige avond Friso 518 met Henny Roffel de Jong Frisian Dressage Competitie. Beschikbaar bij de HVM Stalhornste Zwaag, de hengste Friso 518. Ja, Friso 418, die mij het nou even zien liet. En ik zei al 4 hinders, maar ik zag niet eens dat het volgende hinder hier achterom een Detmer is. En ja, een Detmer is zelf een van die 3 hinders die naar het Boeteland verkocht is. Dus die is hier net meer. Nee. Die is of al voort of die zit in quarantaine, maar in ieder geval is net meer op de keuring aanwezig. Dus deze rubriek had 3 hinders. En dan is het aasten. Het is hier natuurlijk 2 mei gaan of wat het is. Dat is nog even afwachten. Maar deze rubriek had dus maar 3 hinders. Hierna kon nog Fouke 420. Maar nou eerst Friso 418. Ja, als je dan even vergelijkt, want ze hebben beide dezelfde height. Beent en Friso van Hessel, jouw 80. Ja, dan zullen ze net verdadelijk na elkaar eigenlijk staan. En dan is dat wel een heel groot verschil. Dus Friso is in 60 en Beent bij in 21, in 22. Ja, dat is een heel verschil. En dan kan je toch zien hoe het zijn hier wisselend fokt. Dat komt natuurlijk ook maar door de invloed van de mem. Laten we daar even helder in wezen. Want die heeft een heel groot onderdeel in het product wat er uiteindelijk geboren wordt. Maar we zullen zien dat deze Friso hem hier onderskieren kan in een heel mooi optreden in deze rubriek Song. Ja, rent ik in de dressuurklasse, zat Bert de Ruiter al zei, aan het begin van zijn carrière. Ja, Beent zit wat dat betreft, die hiervoor, die zit ik in de tugerij. Hè? Rubriek aangeboden door wat ik nog echt hier is de presentatie beginnen, van Friso 518. Ja, de regelmaat voor het volste keer. Het is het hele dij een beetje een euvel. Het is krek af wat de hinders vielen dat het wat een hoor evenement is. Want dat vernemen wij toch ik wel. Nou, scheelt het net alles. Beetje stekkerig vind ik in de voorhand.
dat net echt de knieheffing optimaal plak vindt, maar dat er echt een beetje sterker naar voren rent. Maar dat zie ik een beetje bij de Memmersheid. Jisse. 5 jaar. Gefokt bij AAM Schut. Ja, dan is er alweer de laatste in deze groep, die Fouke 4-2-0. Van Manen en W1 Lokhorst. Geboren in 2017. Is een zoon van Johannes 484. Komt naar een sterpreferente prestatiemerrie van Onne 376. Daarachter een sterpreferente merrie van Teunis 332. Komt uit stam 38. Ingeschreven goedgekeurd in het najaar van 2020. L2 dressuur, 7 winstpunten. U ziet het, een fraai typisch hengst uit een merrielijn die haar oorsprong vindt in de bekende modelpreferente prestatiemerrie Wijkje. Waaruit al verschillende prima hengsten zijn voortgekomen. De preferente Tjerk 328 en Jurre 284 zijn de vaandeldragers uit het nabije verleden. En in 2019 werd er deze stam Waander 512 goedgekeurd. Deze Fouke was de verrichtingsstopper van het Centraal Onderzoek in het typisch centrum in Exlo in 2020. En behaalde in alle 3 de disciplines een score van meer dan 85 punten. Beschikbaar bij de Roeders van Maan in Ede, Fouke 520. Ja, Fouke vanzelf een absolute topper op de test. Want dit soort gemiddelden bij de rijproef en de tuigproef en ook bij de menproef. Al je 86, 84, 86 punten, dat is heeg, Henk, hè? Heel heeg. Ja. En vooral het gemiddelde, dat natuurlijk super. Als die in al die 3 disciplines boppen die 84 punten uitkomen krijgt. Dat zei toch wel wat hoe de natuurlijke onlees van deze dienst. Want het giet daarbij op dat moment alleen nog maar om de natuurlijke aanleg. Ja. Maar ja, Bert zei ik al even, uit stam 38 bij Tjerk Benedictus uit Bakkerveen, daar binnen verschillende diensten uit voortkomen. En dat zei al iets hoe de vakkracht van zijn memmelijn. En ja, daar wordt nog wel eens wat te min aan jongen. Het voorgeslaagd met name bij de men. Nou, we zullen eens even zien wat Fouke Schill te kennen. Ja, dan had er toch even weer hele knappe pasten waarin dat Rick Achtermoot goed bij komt. Toch is het net een volledig regelmatige gang, vond ik. De laatste hengst uit deze rubriek. Fouke 520. Je zou het toch wat meer bevestigd zijn willen. Hoewel dat er nog wel een knappe ronde maakt. Ja. Maar ja, dan... Wij kennen het hier nog heel mooi zien. En nu op die lange zijde komt er optimaal tot een heel mooi drafmoment. Ja, misschien dat we dat nog even zien kennen, want dat is wel belangrijk. Is het precies gelijk of is het vooral het beenstrekken wat we te zien krijgen? Ik hoop dat we dat nog even zien kennen. Sa, misschien is een oordeel er even nog aan. Nou, als je nou eerder wel heel mooi in de aansluiting ik van achteruit naar voren. En dan zoals toch ik wel dat er toch weer enigszins hinderen wordt door het feit dat die holle wanneer ben trokken wordt, ja net trokken wordt bewust, maar zijn voorbrenger kan zijn hinder dan op een gegeven moment net meer in volledige vrijheid die rond de jaren om ik dat verhaal voren heel mooi kant uit te voeren. Ja, dus een wil verschil in dat springen een beetje aan de voorkant, dat komt hij terug. Nou, voor een deel. Ja, ja. Omdat de schoudervrijheid daardoor toch iets hinderen wordt, met name op de linkerkant. Ja. Nou ja, we zullen eens even zien wat de jury er weer van maken. Dat kan nooit al te lang door die zoiets zeggen. Nee, en ik net al te moeilijk. En ik net al te moeilijk. Alleen nog, ja, neem je nou uit zijn groep de 2 bovenste maai, of neem je maar in je maai. Gebruikelijk is toch altijd wel 2. Ja, we houden laatst hier eigenlijk nooit zo'n er maar in gaan. We hebben wel eens zo'n 3 of 4 gaan. Ja. Dat is nou wel eens gebeurd. In grote groepen wij, maar net dat we uit een groep ze alle 3 meenemen. Maar wel dat er, ja, eigenlijk net dat er in je meenemen bedoel ik. Ja. Als dan, dat mijn het, maar als dan de cijfers van de verrichting meeneemt, ja, dan zou het zitten op basis van de punten die met Fouke op dan maakt Fouke wel mij. Maar
dat is geen enkele wissigheid. Uitstekende prijs-kwaliteitsverhouding en nuchter aanpak. Nou ja, we zullen dadelijk zien wat de jury stiet er nog net te zien. Stiet ik dan wat te praten. Dus blijkbaar is nog net een besluit val. En dat is leuk, ik. Ja. Want nou juist ik dat ze dus alle drie hun eigen verhaal wil hebben. En dat lees ik deel centraal. En dan moet je daar een oerinstemming in zien te bereiken. Ja. En dan moet ik eer gaan we voor elkaars argumenten. Het lijkt mij een zwiere taak, sowieso. Want het is al je ten eerste miniem. Ja. De twee die krijgen maar even te zien. En je moet zich nog in zoveel verschil of zoveel verschillende onderdelen beoordelen. Ja, klopt. En dan heb ik elk jurylid nog een persoonlijke smaak. Een eigen smaak. Dus hoe kom je uit zo'n... Toen ze daar aan het 2 dagen wekkerlijn halen, valt dat wat dat is? Dat denk ik net. Dus deze mensen zeggen jaarlijks 1000 hinders. Opstellen, beste kijkers. Nou, de opstelling. De nummer 517, Beent. Dan 25, Koeken. Ja. Dan Friso, 518. U mag opstellen. Beent en Fouke neem ik gewoon dat dan ik mij ging. In ons midden voor het uitreiken van de prijzen. En dan Wiersema vertegenwoordigt het KFPS. Maar dat zal Sabine Zwager, de voorzitter van de jury, dadelijk wel vertellen. Ik neem gewoon dat ze de eerste bij de mij neemt. Ja. Dit zijn de hengsten die het komende jaar hun eerste veulens zullen krijgen. Er zijn al wat veulens geboren uit de hengsten van deze jaargang. Heel benieuwd hoe ze dat gaan doen op de keuringsvelden. We hebben op kop geplaatst in deze rubriek Beent 517. Een royaal ontwikkelde hengst die opvallend goed stapt met veel lichaamsgebruik, veel paslengte. En die vandaag in draf veel balans liet zien. Hij kwam heel mooi terug en bleef taktvast. Mooi kopnummer. Dan krijgen we Fouke 520. Plaatje van een hengst. Zeer veel rasuitstraling. Een hengst die in de stap iets meer zou kunnen overtuigen. In draf toonde de hengst veel ruimte en vermogen. Zou daarbij iets meer oprichting mogen tonen. En tot slot Friso 518. Een hele correct gebouwde hengst. Die misschien iets rijker in zijn rasuitstraling zou mogen zijn. Hij toonde voldoende stap. In draf toonde hij ook voldoende balans. Hij zou achter nog iets meer mogen doortreden. Een mooie groep. We nodigen Beent 517 en Fouke 520 uit voor de kampioenskeuring. Ja, die waren geen dus mij. En Henk Aagokema had het wat dat betreft ik wel goed zien. Die zie je zelf ik alle vertrouwen in Beent. Ja, hij zei van de week, Beent stiet er super voor, daar heb ik hele verwachtingen van. Nou ja, hij had gelijk kregen onder de hotel. Ja. Dit is de eerste klap, is een daalder. We zullen met name zien wat er aanst natuurlijk tussen alle oren krijgt uit de verschillende groepen. Hij krijgt wel meer concurrentie straks, hè? Meer concurrentie dan van deze beide oren. Ja. En ik krijg als verleden die Fouke ik weer met mij. Dus ja, een beetje een volgende verwachting maar begint. Dus wel degelijk lid het zien. En daar zullen Agen zeker blij mee wezen. Maar ja. Zo'n die verwachting. Hij zoekt Agen kennen wie er ik echt teleursteld was. Dat altijd dan net slagen weer. Maar als je zo aankomt en voorbij rent, dan zie je toch weer op. En hij, ondanks dat ik hem heel groot vind, toch wel een heel onsprekende hengst. Maar een enorm statuur en front. Beweegt makkelijk toch. Goed. Nou ja, dan hebben we aanst nog 2 rubrieken. Ja, dat is laatste, hinders eerst de ring verlitten. Maar we gaan toch nog weer een filmpje voorstellen van de dressuur. Een lijst daarvan, maar wel 2 kanjers uit de Friese Hiesterverraad, IJs en Epke. Die chillen wat ze in de dressuur te waan kennen. De ringmeester staat paraat, vast onderdeel van de KFPS hengstenkeuring. Presentatie Sportelite Stamboog-hengsten. En we zijn toe aan de 3e groep. IJs 489 Sportelite AAA met Marcia Dekman.
Zoon van Maurits, 437. Uit de merrie Lieke van Hielpen. Sterpreferente prestatiedochter van Olof. Fok bij de Billy de Vries in Hindenlopen. En in bezit van Stal Chardon in Jorwert. IJsse toonbeeld van veelzijdigheid. Al 4 keer won hij het kampioenschap KFPS Hengsten voor de Chase. En werd daarmee ook 4 keer op rij de winnaar van de Silver Bowl. Hij werd paard van het jaar 2016. Middels met Marcia Dijksman. Grand Prix Dressuur. Hengst kreeg vorig jaar zijn goedkeuring op basis van het nakomelingonderzoek. In het tuig is de 13-jarige Hengst spectaculair. Maar ook onder het zadel met Marcia Dijkman in de Grand Prix verdient hij mooie scores. Een paard dat altijd blijft gaan, aldus Marcia. Het is dan ook dankzij de sportprestaties dat hij KFPS stamboekhengst is geworden. Naast een opvallende goede draf van zijn nakomelingen, die hebben ook een uiterst plezierig karakter. 3 merries werden al kroon, 2 keer het AAA-predicaat en eind vorig jaar kreeg de 13-jarige IJsse zijn definitieve goedkeuring op basis van zijn nakomelingen. We zien hier ook Epke 474 met nummer 3. Sport Elite AAA, zoon van Beert. Met de merrie Klaske Eva van Anton, gefokt bij A. Duister in Grollo. In bezit van stoeterij Bollestein-Rauwe, gereden door Sabine van den Loenhorst. Epke wordt op hoog niveau dus door Sabine uitgebracht. Duo startgerechtigd in de intermediair 1. Door zijn mooie lange voorbeen is de 13-jarige Epke 474 groot en mooi opwaarts gebouwd. Hij combineert zijn prachtige lijf met een edel hoofd en enorme lange manen. Ook de nakomelingen zijn succesvol in de sport. In de dressuur is zijn zoon Tizian van As een mooi voorbeeld en op scores boven de 70% in de lichte toer. En heeft het sport elite predicaat gehaald. Tizian was dicht bij een plek voor het WK jonge dressuurpaarden. Ook is hij door zijn vele successen in de strijd voor paard van het jaar van 2021 in de strijd. De Epkes hebben altijd dat typisch fraaie Epke-hoofd. Zijn groot en modern. Sterpercentage van zijn dochters ligt op 50%. 12 behaalde het kroonpredicaat en uit Epkes eerste jaargang is op de centrale keuring de eerste merrie model geworden, Verona van Sweltje Staten. De man die zich gaat bereiden is Herre van Hal, lid van de berichtingsjury, adviseur van de Hengstenkeuringscommissie. Een man met veel kennis en ervaring in de dressuurport, van groene paarden tot en met Grand Prix paarden, jurylid tot en met Grand Prix niveau. Het woord aan Herre van Hal. Ja, dankjewel Bert. Ik zit hier al even te kijken naar de beide paarden hier in de baan. Ik vind het hartstikke leuk om een presentatie te zien van de elite hengsten. Het is natuurlijk wel iets bijzonders in het stamboek dat we elite hengsten primeren. En het is een hele prestatie om minimaal lichte toer met 5 winstpunten te zijn. Dus dat deze paarden dit hebben behaald zegt ook iets over instelling en hardheid en bereidwilligheid om te werken. Ik zag al een paar hele mooie uitgevoerde oefeningen. Sabine met een mooie uitgestrekte draf. En Marcia met hele mooie verzamelde draf. Laat een hele mooie passage zien. En doet hele mooie zijgang, zoals net een appiëment naar links. Marcia, misschien kun je dat zo nog een keer laten zien. Die Sabine is ook al iets gevorderd, zei ze, met haar verzamelde werk. Hij loopt nog lichte toer. Maar ze kan ook al iets van piaf en passage laten zien. Ik vind het wel heel knap als je ziet deze royale hengst. Epke is echt aan de maat en heeft een groot lang lijf, lange benen. Om dan wel zo veel kracht te ontwikkelen om dit werk te doen. Dat zegt toch echt wel iets over de instelling en de kwaliteit van de hengst. Dus dat is knap dat Sabine hem zo ver heeft opgeleid van begin tot waar ze nu is. Het zou leuk zijn als we daar nog iets meer mee door kan werken en inderdaad iets van Grand Prix oefeningen kan rijden met dit paard. Sabine houdt de inzet heel mooi van het appiëment naar links. Blijft hij heel mooi gedragen. Iets minder zijwaarts hoor, dat hij daar juist heel mooi in balans blijft lopen. Zodat je juist die passen afmaakt en die gedragenheid houdt. Dat je hem net iets meer vooruit kunt houden. Dan blijft hij ook makkelijker in hetzelfde ritme. Houdt hij dezelfde afdruk, blijft hij fijn gedragen. Dit is heel mooi gereden hoor. Zie je, in de lichte toer is het fijn om alle oefeningen aan elkaar te breien. En krijg je ook cijfers voor de grijze zones in de proef. Dus dat zit eigenlijk allemaal aan elkaar gekoppeld. Zie, dan is het mooi dat Sabine zo kan laten zien dat paard alle wendingen en alle korte zijdes net zo fijn in balans gedragen blijft.
Zodat je echt ziet dat dat paard op eigen benen verzameld blijft. En dus die gedragenheid en dat gemak de hele lijn kan laten zien. Masha is inmiddels aan het galopperen. Kijk Sabine, dit is net zo mooi als linksom. Het paard blijft makkelijk in de buiging. Dus je wil in dat appiëment dat het paard voorwaarts, zijwaarts gaat. Dat je de buiging houdt naar de kant waar het paard naartoe gaat. Maar beslist ook, niet alleen dat is wat je wil zien, beslist ook dat dat paard in dezelfde draf blijft. Of misschien nog wel iets meer verheven kan gaan dan de draf daarvoor. Hier dan kun je zien dat dat paard echt al gewicht over kan nemen op dat achterbeen. Epke doet daar echt laat daar heel veel techniek zien. Ik vind dat je dat knap kunt doen bij de Amazones, ook zo op een trends. En zo vriendelijk met kleine hulpen. Gewoon makkelijk inwerkend. Kijk, dit is ook gewoon in de dressuur van belang dat het lichtheid en gemak uitstraalt. En dat vind ik bij deze paarden ook echt wel opvallend aanwezig. Goed, ik zei net al, IJzer galoppeert hier al even en laat hele mooie wisselreeksen zien. Blijft daarin heel mooi in hetzelfde ritme, in dezelfde houding. En nou zei Masha ook, IJzer is echt heel talentvol in het verzamelde werk en in de zijgangen. Dan vind ik IJzer altijd een heel spectaculair paard en heeft Masha eerder moeite om hem kleiner te houden, lijkt mij, dan om hem groot te laten gaan. Want hij wil altijd zo groot en hij heeft zo'n imponerende voorkant. Daarmee extra knap dat hij zo gewicht over kan nemen op het achterbeen. Masha, misschien kun je die wisselreeks nog een keer rijden. Dat je kunt demonstreren dat hij gewoon zo makkelijk in hetzelfde ritme blijft en in dezelfde houding. Hier laat ze hele mooie wissels om de pas zien. Nou is dat gevraagd in de zware toer, wat Masha rijdt met IJzer. Heel mooi uitgevoerd door Masha. Weet je wat fijn is? Dat hij zo gelaten blijft en toch zo mooi aangespannen. Dus dat je echt kunt zien dat dat hem geen moeite kost. En dat is hetzelfde verhaal voor de wisselreeks om de 2, die hij hier heel mooi uitvoert. Het is gewoon heel fijn dat hij zo licht blijft en zo makkelijk op eigen benen loopt. En dat zie je hier bij het paard van Sabine ook. Dan kan ik me voorstellen, Sabine, dat je echt wel werk hebt gehad om die grote galop van dit paard. Het is al zo'n groot paard met zoveel ruimte. Om dat compact en klein te krijgen. Dan vind ik echt dat je daar heel goed werk hebt gedaan. Ook als je ziet hoe makkelijk die nou op het achterbeen blijft in jouw wisselreeks. Zie dan, neemt hij het nog ietsje over. Hij begint dan zo mooi gesloten. Je zit niet in de proef, hè, dus je hoeft niet door te gaan met tellen als je gevoel er niet is, hè, Sabine. Hier, het paard kan zo makkelijk gesloten die wissels doen. Dat is ook wat je wil houden, Sabine. Dat je hem gewoon juist zo heel mooi kunt plaatsen. En anders moet je hem toch weer even daar ietsje herstellen. Heel mooi groot dit. En Sabine komt met Epke ook weer heel makkelijk terug op het achterbeen. Ze kan heel duidelijk beide overgangen markeren in die verruiming in galop. Het is heel knap hoe dat paard kan schakelen. Zichzelf kan dragen in die galop. Nee, doet ze dat galop-appiëment, wat ze net in de draf ook deed. Dat is weer hetzelfde verhaal. Dus je wil dat dat licht blijft. Dus let op, Sabine, dat je niet te veel opzij gaat. Dat je hem gewoon zo naar voren kunt laten denken en dat hij licht en op eigen benen blijft. Want wat fijn is dat hij zo hetzelfde blijft in het galopritme. Hele mooie wissel. Heel mooi gereden, Sabine. Je kunt zien dat dit paard echt met veel gemak die wisselseries doorloopt. Dat heb je echt goed voor elkaar. Dat is echt fijn qua africhting. Dan mag je zo tussendoor best een rondje stappen. Want dit is nog best wel zware arbeid voor hem, Sabine. Dat je hem even een rondje tussendoor kunt laten bijkomen. Kunnen wij ook zien hoe goed dit paard van aanspanning naar ontspanning kan. Dat je die stap ook meteen gelaten en ruim en zuiver hebt. Sowieso is dat fijn, ook in de fokkerij, dat die stap gewoon kwaliteitsvol blijft. Dus wat hij hier laat zien is echt een hele fijne, ruime stap. Zuiver door het lijf, gelaten, met veel lichaamsgebruik. Nou ja, dat is wat je ook in de proef natuurlijk wil laten zien. De stap gaat, hoe verder je komt, steeds meer keer 2. Dus het telt steeds zwaarder. Dus is het ook fijn als je zo'n stap kunt laten zien als Epke, dat je daarop kunt scoren. Dus dat is in de fokkerij ook wel van belang, dat die stap zoveel gemak uitstraalt en zoveel kwaliteit heeft.
Nou, inmiddels is Masha weer uit haar stappen aan het werk met eisen. Ik vind het heel fijn zoals Masha hem zo licht en op lengte, zo simpel in de aanleuning kan houden in alles. Heel makkelijk op het achterbeen. Het is wel heel mooi om te zien, Masha, dat je die mooie wissel, dat je eigenlijk je galop verbetert nog in jouw appiëment ten opzichte van je galop als je rechtuit gaat. Dus dat is echt wel een kwaliteit van jouw paard, dat hij in de zijgangen eigenlijk nog meer sprong en kwaliteit heeft. En ook heel scherp opzij kan en in ieder geval hetzelfde blijft galopperen. Of zelfs nog wel meer verbetert daarin kwaliteit van galop. En ook als het moeilijk wordt, is het fijn dat je kunt laten zien dat je hem zo licht en vanzelf houdt. Dat is in de dressuursport ook iets wat gewoon steeds meer van belang is. Je scoort natuurlijk hoger als het harmonieus is. Dus dan is het fijn als het zo vanzelf gaat en als die aanleuning zo licht en open en vriendelijk is. Dus hier kan Sabine meteen weer vanuit die ontspannen stap weer verder werken en naar de verzameling doorgaan. En daar laat Epke echt al wel techniek zien. Je ziet ook wel heus dat het hem nog moeite kost en dat hij daar nog aan kracht kan winnen. Maar dat maakt helemaal niet uit als hij een keer iets rommelt in die aanleuning. Hij blijft wel vanuit het achterbeen aansluiten, Sabine. En je laat echt een hele mooie techniek zien. Je laat ook echt zien dat dat paard meer gewicht overneemt op het achterbeen. En dat is hierin ook na die verzamelde draf en dat aantreden, Sabine, is jouw verruiming eigenlijk nog mooier in balans. Nou, daar kan Masha ook iets mee. Die zit hier al in haar passage. Die kan daar ook iets mee doorwerken. Ja, goed. En die is daar al iets verder in, want die moet dit ook in de ring laten zien. Heel mooi. Ja, en het maakt niet uit als hij iets vooruit blijft, Masha. Als je maar gewoon voelt hoe ver die kan sluiten. Als je maar probeert klein te houden en in het ritme. Iets te veel voorwaarts. En dat is in de baan ook nog niet iets waar je heel erg op afgestraft wordt. Maar dat is ook een kwestie van africhting en training. Heel veel achterbeen daar. Zie je, hij blijft zo fijn in de aanleuning. Heel mooi dit, Masha. Is ook genoeg gedaan. En dan vindt hij wel moeilijk om dan die power te doseren, Masha. Als je hem zo mooi klein hebt en hij piafeert heel goed, om dan gesloten weg te gaan. Nou is dat in de Grand Prix proef wel een ding. Dat je een cijfer krijgt voor de piaf en een cijfer voor de passage erna. Maar ook een cijfer voor de overgangen. De piaf in en de piaf uit. En dat is meestal nog wel lastiger om dat goed af te stemmen. En om daar echt de controle in te houden. Dat is gewoon wel iets wat veel training en tijd kost. En dat zie je ook bij eisen, dat hij dat dan moeilijk doseert nog. Omdat hij zo gretig wordt en zoveel wil doen, gaat hij haast te groot uit die piaf naar voren. En vanuit die aanspanning kan hij ook meteen weer ontspannen en zo makkelijk hals trekken. Wat fijn is als hij daar gewoon ontspannen uit kan schuiven. Maar als je dat hij precies hetzelfde blijft draven, is altijd wel een goed meetpunt als het paard ontspannen gelaten kan stappen en ook goed kan hals trekken. Ja. Hele mooie presentatie in dit derde blok sportelite stamboekhengsten. De parels van ons KFPS. In dit geval de hengsten Epke Sportelite AA. Hier voortreffelijk voorgesteld door Sabine van der Doenhorst. En we zagen IJse 489 Sportelite AAA met Masha Dijkman. Misschien dat we Herge kunnen afsluiten met een mooie ereronde. Dat de firma Kopmans er nog even wat geluid achter zet. We willen Herge van Hal geweldig bedanken voor zijn commentaar bij dit derde blok. Deskundig gedaan. Dames en heren, beste kijkers, nog één keer. Epke 474 naast IJse 489. Zijn de parels van het KFPS in dit derde blokje sportelite stamboekhengsten. Kijk ze nog een keer aan. Epke 474 en IJse 489. Zo mooi kunnen de
de Friese hengsten zijn mensen. Dit is imponerend, dit is magistraal. Nog één keer dames. Hier zijn ze, Sabine van der Doornhorst en Marcia Dekman. Extra. Weer even kippenvel momentje, mensen. Zo, nogmaals bedankt, heren van Hal. Dit was het derde blok. Ja, Joert, want we hebben het heel vaak over die dressuur. En dat zoveel hinders Friese hinders in de dressuur uitkomen. Nou, Joert wat extra aandacht, alle jaren door wat oors. In dit geval echt wel wat meer aandacht voor de dressuur. Dit hier dan het laatste filmpje daarvan. En nou ja, dan heb je toch een idee wat ze doen kennen. En ik hoe vier dat ze rikken kennen, maar is bijvoorbeeld Mark-Peter Spaan. Die op het allerhoogste niveau uitkomt. En gewoon internationaal volop mij toch. Hier wij verder met rubriek 8 en dat is een Liedse rubriek, maar dat komt ook omdat het hingsten binnen die via verkwartonderzoek binnenkomen. Dat betekent dat ze net via de gewone voorselectie binnenkomen. Henk, is dat nog eens even? Nee, dat klopt. Normaliter hebben we die eerste bezichtiging met jonge hingsten, maar dan kan je een ronde verder komen, dan kan je eventueel uitnodigen worden voor de voorrijdagen en ontsluitend een eventuele 20 dagen test in Exlo. En dan vervolgens doen de besten daar een nieuwe stamboekhingst. Deze twee hingsten die we hier aanstaan jongen, die binnen via het verkort onderzoek goedkeurd en die hoeven dan alleen maar 2 weken in Exlo te verschijnen met ze testen door op het karakter en dan wordt een paar keer op rijden terug een professional. En op basis van hun sportresultaten worden ze dan vervolgens inschreven in de registers van het stam. Ja, en Elias is natuurlijk een super hinder wat dat betreft, met Mark-Peter Spaan. En met zijn succesvol optreden in de internationale Grand Prix is hij het boegbeeld voor het Friese paard in de dressuur. Vraagras-type, correcte bouw, prima exterieur. Enige goedgekeurde zoon van Jorn. De eerste nakomelingen, zowel Merries als Hengst, hebben het sterpredicaat ontvangen. Beschikbaar bij stal Baron Spaan in Niebert, Elias 494. Typisch een hinder, Henk, waarvan je dan denkt, ach, als je hem hier zet door de weekend, we gaan straks in het filmpje zien en hoe fantastisch die presteren kan en hoe die bewegen kan. En dan maakt er natuurlijk aan de hand, is gewoon eigenlijk zitten ze van, nou ja, onder lijnen, zou dat makkelijker wezen, hè? Maar ja, dat ken nog net. Ja, we moeten even zien hoe ze dat oplost, hè, want hij heeft een bol aan een dubbele teugel, hij heeft die hier over de halslijn. En dan heeft er hem toch ook in één hand, zodat er hem zo rug mogelijk presenteren kan. Dat is dus wel even nooit. Hij gaat hem dus aan een kwarteline verder. Ja. Dat mij dus ik. Ja. Dat is voor het eerst dat ik dat zag, want ze showen me eigenlijk altijd aan de hand. Nou, maar Rob de Bruin die heeft hem wel eens vaker op deze manier voorgebracht. En nou zie je al dat die dressuurbeweging, hè, neemt daar ik even de tijd voor. Ja. Ja, maar dit hindert dat alles wat ik doet vanuit de rest en vanuit een stuk discipline en een stuk opleiding, die allerwegen respect verzinnen. Even opnieuw in de balans brengen. Bloed natuurlijk een lust om naar te zien. Maar ik duidelijk is dat het toch heel anders is dan dat bij Elias onder het zadel bij de maestro zelf erop zitten. Ja, dan maakt het net een verkeerde stap. En dan is het toch echt, daar wordt het verschil in. Maar de verzameling en zat er nou haast en dan nog weer een keer rondgeeft. Dan krijgt er, ja. En dan hoe ze, wat mij betreft, met 3 of jouw hele mooie posten zijn te litten. En ja, die doet er dan wel even. Ze wisselen net hard in dezelfde voorbereiding, die 2 keer dezelfde ronde door. Ja, maar dit werk komt natuurlijk verschrikkelijk correct. En daar heeft Rob de Bruin de nodige routinebol in opdient. Maar ik vind dat het heel keurig doet. En het bloedt natuurlijk ook verder in het totaalbeeld een prachtig mooie rostypische hingst.
Ja, echt een vaderpaard. Het ziet er verschrikkelijk mooi op. Schitterend. Behang is geweldig. Mooi kopje erop. Ja, daar is er nog een keer te zien. Even die beweging. Dan zie je toch dat hier een enorme beweging in de hoes had. Bloed heel mooi in balans nou. Een paar passen achter elkaar. En ik in die wending liet dat optimaal zien. Nou, in je oer is de Martsen 5-2 in, want er zit maar 2 in deze rubriek. We gaan nog niet vandaag terug mijn rubriek niet gaan maar de tweede is Martsen 5-2 in, nu 2012 werd die geboren. Helias wie van 2009. En deze is van Jest Sportelite dubbele ik inschreef. Die in 2021 zijn dekbrevet in ontvangst mocht nemen. Martsen heeft zijn status als KFPS-stamboekhengst verdiend dankzij het verkort onderzoek. Als succesvol sporthengst kon hij deze route bewandelen. Martsen loopt met Hermine daar u hebt dat gezien, lichte toerdressuur, ZZ-mennen, dart in de limietklasse. Voordat hij stamboekhengst werd haalde hij al 80 punten in zijn IBOP. Een verlijntige stap, afdruk en takt in de draf en een krachtige, makkelijk schakelende galop. 10-jarige Martsen komt uit een relatief kleine en onbekende stam 94. Met achtereenvolgens Dries 4-2-1, maal Abe 3-4-6 en dan Nikle 3-0-9. Heeft hij een laag verwantschap met 17,2%. Dit in combinatie met zijn fraaie rastype en uitstekend karakter zal Martsen 5-2-1 volop kansen geven in de fokkerij van de Friese paarden. Beschikbaar voor de fokkerij bij Stal de Mersken, Sierswoude, de hengst de Martsen 5-2-1 Sport Elite AA. Is er dus dit hier pas bij komen, maar waar een vleemdier... Ja, van Jest doet die horen. Ja. Hier een examen die is deze een stuk presenteerd. Ja, maar Elias had wel jerders, ja, ja. Martsen is er dus nog voor het eerst bij. Ja, die dekt voor het eerst dit seizoen. Ja. Uit de fokkerij van de familie De Haan in Spanum. En jij er nog voor de kennis onder u en vooral in Friesland komt uiteindelijk nog uit het laag van Thea Heide uit Kasterbregen. Die het heel succesvol bestaat in het fokgebied van Blauwhoes. Een hele mooie rastypische hienstik, maar een prachtig holtje vind ik persoonlijk. En ik ben benieuwd hoe het Agen in de periode tussen Exlo en nou Jere, hoe het team daarop tarrieden heeft. Ik twee grote hingsten, hè? Elias en Martsen. Martsen is ik een 1720. In een mooi tempo, net te gek. Is zijn front mooi. Netjes, zonder fouten eigenlijk ontnoot daar nog. Heel mooi en regelmatig. Hè? Ja, niks van te zeggen. Opvallend dat Agen die hingsten zowel bent als deze zelfs de eerste ronde hield hij het voorbrengt. Die het verkort onderzoek van het jaar 2021 ingeschreven. Martsen 5-2-1 Sport Elite AA. Hier is het bloed mooi verheven draven ik. Een heel onsprekend beeld. Even een litse ophouding daar in de hoeken. Zodat de voorbrenger ik weer mooi ongesluiten kan. Die liet hem mooi rennen, mooi vrij. Holtje bloed mooi rucht. Nou. Ik ben benieuwd wat de jury er maar doet, want er binnen ook ik maar 2 keer en allebei er terug. Of gaat er maar 1 terug. Wij zo'n ze hebben hun beide vertjenselijk snelheden. We nemen ze beide mee. We nemen ze beide mee, ja. Dat kan samen. Maar ja, het is maar goed dat Tom en ik het net verzinnen hebben, Gerrit. En dan wordt het naar de dag van de dag, hè? Ja, dan wordt het nachtburger. We zullen het even zien. Maar ik ben natuurlijk wel 2 hinders die het echt ik wil mooi bewegen. En ja, op dat moment natuurlijk ik hun predicaat verzinnen ha. Want daar ben ze goed in. Dieter Hagel hoort voor, hè, die Martsen toch ik. Ja. Heel mooi in keuringsconditie. Top. Jazeker. Na spanning alom, maar ik Peter het nou zelf de dienst beet kregen. Ik denk met name het
tijdens het roestappen dat die hingst bij de baas zelf gewoon een touwtje zeg maar, gewoon een line. Misschien wat meer dat rijst komt, hoewel het er nog net op lijkt. Rubriek aangeboden door Evo Paardenverzekering. We gaan ze opstellen, op kop geplaatst. Elias 494 en dan Martsen. Elias en Martsen, dat is ik de volgorde. Dit is Juridische Delzet en dan ben ik benieuwd of ze ze beide mij nemen. Ja. Je zoen had er wel een beetje verwacht. Ze ran beide wel echt wel mooi. Maar goed, het ligt op maar een jury hoor. Dat kan ik best op 1 uur draaien, Gerritje. Ja, en hier de uitslag van een mooie rubriek. Dekhengsten die via het verkort onderzoek hun dekbrevet hebben verworven. Dat betekent dat deze hengsten op een bepaald niveau in de sport hebben gepresteerd. Ze zijn ook beide sportelite. En op basis daarvan beoordeeld zijn voor het dekbrevet. 2 prachtige hengsten. Elias 494. Wat een ambassadeur is dat. Niet alleen in Nederland, maar over de hele wereld. Een hengst die zich internationaal laat zien. Een hengst waarvan we net weer hebben kunnen genieten van zijn piaf. Maar ook als hij wat gaat verruimen, laat hij dat zien met een heel krachtig achterbeen. Een hele mooie presentatie van deze prachtige hengst. En dat geldt ook voor Martsen 521. Als hij zo voor je staat, een plaatje om te zien. Een hele fraaie voorhand. Veel rasuitstraling. Een hengst die in draf ook een mooi voorbeengebruik laat zien. Achter iets meer zou kunnen aantreden. 2 prachtige hengsten die veel in de sport hebben gedaan. En we denken ook dat we ze alle 2 meenemen naar de kampioenskeuring. Gefeliciteerd. Nou, de rubriek hier met de Zoebeloerslank en Henk, dan hier we ze voort dadelijk mij nemen kennen. Hier voor schriftelijk altijd het werken. Ze gaan allebei de mij. Nou ja, goed, we zijn natuurlijk al, er natuurlijk wel 2 hinders die het echt wel een sporen in de sport verzinnen gaan. Die dus beide mij gaan voor de jury. Ik ben er wel benieuwd hoe het dan in de tweede ronde doorgaan. Want dan komen ze natuurlijk wel zien een hele grote groep hinders die op een andere criteria beoordelen worden. Ja. Martsen 5-2-1. Maar ik voor hun toch even een ereronde. Terecht. Ik ben wel ambassadeurs voor de sport en voor de kant uit het stamboek. Ja, heel nadrukkelijk nog kiest toch wel de dressuurrichting nog meer promoten. Zowel in binnen- als in buitenland. En dat leidt natuurlijk een enorm afzetgebied. En dan is het weer een zakelijk verhaal min of meer. Maar we afzet horen voor die zwal, dan moet er wel mensen weten die het hindersbroeken willen, die het Friese hinders in de sport uitbrengen willen. Dus daar is een heel soort wat te zien. 2 ambassadeurs van het KFPS. Kijk, daar nog eens voorbij komen. Elias 494. Onlangs ingeschreven Sportelite AA. Martsen 521. We bedanken Evo Paardenverzekering en start hiermee rubriek 8 af. Deze rubriek weer ten einde. Nee. Goed, nou dat weer dus de rubriek. De hinder zit op een orenwiezer hier bij Belutsen Rekken binnen. Maar we gaan nou, als het goed is, voortdurend terug bij de volgende rubriek. Ik hoop dat ze al kleersteen kennen. En dat we gewoon terugzetten. Ik zie nog even naar Bert Ruiter. Ja, dus de volgende rubriek die er nou komt, dat binnen de nijen, ja, Henk. Dat binnen de nijen. Dat is natuurlijk altijd wel heel spannend. Wat kennen die? Een onbeschreven blad. Ja. Totaal wie in te zij zit hier. Ik zie dat er hier 5 binnen. Hier op een andere manier binnenkant. 4 via de keuring. Ja, maar die sites die hebben ook reactie, dat wie deze. Oh, natuurlijk, dat wie Martsen. Ja. Ja, Martsen wie natuurlijk de 6e. En ook hebben we de jonge hinders. Ja. Die gewoon via het reguliere circuit binnen.
En die jonge hinders in het verleden hebben we wel zien. Dat die rubriek gewoon de winnaar van de dijk komen kan. Ja. Dus het is heel nieuwsgierig om te zien wat deze hinders brengen kunnen. Onbeschreven bladen. En dan is het wel heel spannend om hun hier te zien in de beweging. Zien hoe ze hun met de zenuwen omgaan. Zit de Nijdenster ertussen? Het is toch altijd nieuwsgierig. Daar hopen we alle keren weer op, Gerrit. Of het nu gaat om nieuwbouw, houtskeletbouw, verbouw. Ja, en dat gedien loopt nog even dicht. Want ik zeg dat erachter gedien, die kennen we ondertussen op monitor zien. Dat ze steen clear met het eerste hinder. En zodra tot mei dan worden gedien, daar komen ze nou richting het gedien. En dat betekent het luchtgiet aan en dat met Alger 5-2-2 nou in de ring verschijnen. Geboren in 2016 en Oranje hier dus via het hele vooronderzoek nou talenten in het stamboek. Grutramige hienstik is ik al wat ouder. Die is net als jonge hienst talenten. Je hebt op oudere leeftijd pas de kans gekregen. 2-2, triple A, 6 jaar. Fokkers H. Boersma en W. van der Bij. Bezit van de KCF Farms en stal Chardon. Zoon van Hartke 482. En een ster AA Merrie van Wilster. Daarachter een ster Merrie van Jasper 366. Komt uit stam 8. Het najaar van 2021 goedgekeurd. Eerste goedgekeurde zoon van Hartke 482. Dat is moedersvader Wilster 463. Een niet alledaagse afstamming. Een afstamming die resulteert in een laag verwantschapspercentage van 17,4%. Als 3-jarige legde Alger al een ABFP-test af van 88 punten. In het centrale onderzoek viel de hengst op met een taktmatige ruime stap en draf. Bovendien heeft hij een rustig en meewerkend karakter als rijpaard. En als menpaard heeft Alger veel talent. 6-jarige hengst komt uit stam 8 met in zijn moedlijn sterk fokkende en vruchtbare merries. Beschikbaar bij stal Chardon Jorwert de hengste Alger 522 triple A. Nou, ben benieuwd. Jelmer in de ring. Ja, dit is een nieuwe onwinst op zijn station. Een nieuwe op zijn station en ik ben benieuwd wat hij dwaan kan. Ja, uit de fokkerij van Hans Boersma en Willem van der Bij uit Bozem. Nou, die zit natuurlijk ook vol spanning thuis wat kost komt te zijn. Goed harden, goed keuren hienst, het hier dwaan zal. En je zou eigenlijk zien als je naar de men- en tuigproef zocht en ik naar de rietproef. Dat ben natuurlijk net ook griezelig agressief. Al je de 80 net doorheen. Ja, maar ja, wel voldoende, hè? Ja, zeker is dat voldoende. Ja. En hinders kennen natuurlijk daarin groeien. Maar ja, dit is wel size hier. Benijd wat hij dwaan kan. Ja. Wel een hele grutramige hienst, maar een imponerend front. Voor een royaal in beweging. Gewoon een beetje sneller in het achterbeen, een beetje sneller omsluiten. En daarmee ik wat geslotener bloeien. Maar ja, het hinderde ik heel lang in het middenstuk. En het daarom misschien ik wat extra moeite om tot verzameling te komen. Alger 522 triple A. Als dat nog vergelijken met Beent, dan die we de krijg zeggen extra grut hinder. Ja. Dan heb je toch het idee dat dit hinder iets moeilijker beweegt dan Beent krijgt. Ja. Wordt justjes meer boeging in het spronggebruik zijn laten kennen. Entree van Faust. Ja, de volgende Faust is natuurlijk wel heel eens keer omdat je zo'n naar die scores op de men- en natuurproef. Dat je dikker wordt in 90 en dat zou ik net vol. Hè. Dat is echt heeg. De menproef zelfs 94 punten. Dat is opvallend heeg, Henk, of net? Ja, de tuigproef. Ja, de tuigproef. En daar zei het de Oh, sorry, ja, ik bedoel de tuigproef, ja? Ja. Maar de menproef is ik 92. Ja, nee, super civisch. Hij heeft helemaal gelijk om. Ja. Hengst vindt zijn oorsprong in stam 15. In het najaar van 2021 ingeschreven. Grootramige, sterk gebouwde Faust 523 triple A was de verrichtingsstopper van het Centraal Onderzoek afgelopen jaar.
Met kracht en souplesse in al zijn bewegingen waren ruiters en manners heel enthousiast over deze zoon van Maurits 437. Met Marijke Moelen schopt Faust het al tot de finale van de Friesen Tennen Cup. Faust heeft talent voor de sport en dat combineert hij heel fijn met een evenwichtig karakter en een constante prestatie. Hij komt dus uit stand 115. Kan terugvallen op een fraaie, sterk fokkende moederlijn met een model triple A-moeder van Hartse 425. Gevolgd door 4 generaties ster-preferente merries. Beschikbaar bij de Nieuwe Heuvel Lunteren. Ja, dat evenwichtige karakter, daar wordt vaak aan refereerd. Maar dat geldt toch wel voor de meeste Friese hinders. dat klopt. Dat is eigenlijk al juist iets... Een beetje een raskenmerk. Ja, het is haast een raskenmerk. Ja. Het is eigenlijk een beetje raar dat het net zo is. Maar. De gemiddelde Fries is geen geschikt voor elke willekeurig gemiddelde ruiter en gebroeker. Ja. Ja, klopt. Dat is ook een van de sleutels tot het succes, denk ik, van het ras. Ja? Maar we zijn benieuwd, want ik weet dat er een hele grote mensen binnen die van Faust die het hege verwachtingen hebben ten opzichte van het kampioenschap. En als het naar Sisyphus 2 keer een jochen bij die tuigproef op toch wel heel imponerend. En aan de andere kant vind ik ben het verrassend, want ja, het is een zoon van Maurits. En Maurits had zelf ook een hele grote succes in de tuigerijhand. IJzer is een Maurits, zo'n is succesvol best in de tuigerij. Dus in die zin verbaast mij deze cijferlijst van deze Faust net. Dan ben ik benieuwd wat er toch nog aan is. Ja, we zien dat er nog aan te zien is. Ja, precies. Nou, dan moet er al wat oors gebeuren als Faust eigen smieten wil, maar misschien dat er nou loskomt. Ja, de regelmaat is er nog niet, Gerrit. Het is hier een euvel. Je zult er wel even zeggen, even een paar mooie passen. Ja. Maar dan weet ik weer voorbij. 5 jaar, Faust 5-2-3. En na 4-4, dan zou het zeggen, ja, is net wat eerst van huis. Dan schrikt ik iedere keer. Ja. Komt net in de rust. Nou, er zitten een paar knappe momenten bij, maar ik hier er persoonlijk heel eerlijk meer van verwachten. Toch weer dat laatste eindje, misschien kunnen we dat dadelijk nemen weer waarom. Toch weer dat laatste eindje, het zegt wel even een stukje van die klasse waarom, denk ik. Even goed naar die beweging zien, daar komt er Henk. 4 jaar. Zo, nou rent er wel goed in het ritme. En komt ik wel van de groen eigenlijk. Ja, die paar momenten die ben wel heel goed. Hier is het wat meer zien wel. Daar komt het een beetje op. In elk geval constanter. Ja, constanter. Nou, de volgende is Herre. Herre 5-12 fjouwer. In het najaar van 2021. Aan de bekende van Hielpunt Fokstal komt Herre 5-2-4. Je ziet het, een hele fraaie rastypisch hengst met veel jeugd en front. Hij is het afgelopen jaar als KFPS stamboekhengst uit het Centraal Onderzoek gekomen. Hij is met 4 jaar dan ook een van de jongste hengsten op deze keuring. Hij is de zoon van Nane uit de merrie van Reinder 452. Heeft als grootmoeder een modelsportmerrie. Heel mooi. Die de halfzus is van IJsse 489. Herre komt uit de sportieve stam 15, voelt zich thuis voor de wagen. Als men en tuigpaard laat hij veel expressie zien in zijn beweging. Is lichtvoetig. En dat zijn eigenschappen die we vandaag aan de hand en op deze hengstkeuring ook ongetwijfeld terug gaan zien. Beschikbaar bij stal van de Kadiek in Sint-Johannesga. De hengste Herre 5-2-4 triple A. Ja, na een ijs in de lijn, als we zeggen, nou de beweging, dat moet wel goed zitten. En dat zullen we zien. Ja, we zullen zien wat er... Hij hier in 2 disciplines meer dan 80 punten. Heel verdienstelijk. En in een discipline weer wat minder. Of wat minder, weer wat legere punten in elk geval. Maar aan alle kanten royaal voldwaande. Dus ik ben heel benieuwd. Want ik vind dat het er super voor zit. Het is nou een toonbeeld van een mooie jonge Friese hengst die er nog helemaal aan alle kanten ingroeien. Ja, is ik echt nog een jong beest. Hè? Ja. Want hij is van maart 2018. Dus hij moet nog draaien worden. Ja, heel knap. En voor de familie de Vries dat wel bijzonder. Voor de 2e keer een hengst uit hun fokkerij en deze keer ridder van hunzelf. De vorige keer IJzer. Die hengsten doen al net meer. En ja, ik denk op zo'n moment dat ik altijd weer even een Piet Hettinga uit Burgwerd die de familie de Vries destijds begeleid heeft bij de aankoop van een van haar eerste hengsten. En ja,
De Hettingas heel bepalend voor cultuur in Friesland. 2 jongens uit die huishouding die de Gisbert Japersprijs won hebben. Tjebe de dichter en Eeltje de dichter. Dat is toch wel geweldig dat wij zulke mensen in onze Friese provincie kennen. Hoe meer Fries was die naders aan, hè? Nou, zo is het maar correct, Gerrit. En Piet Hettinga koe elk hinder in Friesland in zijn tijd. Hè? Ja. Een grote kenner. We zullen Goed. zien hoe het mijn heren komt. En dan ben ik extra grutsk op, want ja, mijn paken zegt die het op plastic heren. En van naar Soest zitten, nou dan moet er toch wel wat beweging in Herik zitten. Beweegt wel heel makkelijk. Achter goed bij de les. Nou, hij doet het ontnota heel knap. Tjalling heeft hem er goed voor staan en goed onder de loop. Ja, zo, dan komt het stutje er even een beetje jou. En dan gaat er hier toch heel verdienstelijk rond. Even zien direct. Dat er, ja. Mooi rechtop. Nou, je liet hem je toch hartstikke best zijn. We kunnen net eens concluderen dat Nane hier een hele beste beurt maakt. Dat we heren bedoel ik. Nou ja, wat dat betreft, wat we van tevoren zijn, komt er wel een beetje uit. Die beweging die is herkenbaar. Ja. Ik denk dat dit hinder met het stijgen der jaren, dat er wat ouder wordt, alleen maar krachtiger wordt. Ja. Nou, dan krijgen we nog Hilbrand. Ik uit 2018 en nog een maandje later, april geboren. Ja. Hilbrand 5-2-5 maakt zijn opwachting. Triple A, 4 jaar oud, gefokt W. Bunt in Holten. In bezit van de Roders van Manen in Ede. Zoon van het 481. Een ster dubbel A-merrie van Alwin 469. En dan een stermerrie van Harts 425. Komt uit stam 117. In het centraal onderzoek van het afgelopen jaar was Hilbrand 525 Triple A een van de 6 hengsten die promotie maakte naar KFPS Stamboek Hengst. Hilbrand liet zien een goed en allround gebruikspaard te zijn. Waarbij zijn goede en taktmatige stap, een eigenschap waar we binnen de vakkerij van Friese paarden blij mee zijn, opviel. En met name aangespannen heeft deze zoon van het talent. Waarbij tijdens het centraal onderzoek in Exlo ook zijn echte hengstenuitstraling opviel. De 4-jarige Hilbrand komt dus uit stam 117. En zijn moeders vader is Alwin 469. De kerstverse nieuwe preferente KFPS Stamboekhengst. Beschikbaar voor de fokkerij bij de gebroeders van Manen in Ede. Hilbrand 525. Het bloot altijd bijzonder, denk ik, dat ze maar zijn 300 hinders beginnen. Alle jaren ongeveer rond dat getal. En dan weer waarom en het centraal onderzoek en voorrijproeven en dat soort dingen meer. En uiteindelijk dan bloot er zijn 5, 6 uur. Ja. Het is net makkelijk om in dat stamboek te komen, want dan pas kom je in het stamboek te laden. Ja, maar goed, ik persoonlijk ben ik van mening dat de latte nooit heen genoeg leidt. Alleen het beste is niet goed genoeg, zeggen ze dan wel eens. Maar ik vind dat zeker van vakdienst niet geldt. Dus daar moet je hege eerst kunnen stellen. En dan moet je ik in de verrichting, in die zo'n weekend, daar moet je ook wat van vreden. En op die manier hopen we toch dat we de vakkerij op een nog heger plan brengen kunnen. Ik ben van de week eens even met Marijke Akkerman, de directeur van KFPS, een beetje aan het rekening in Westen. Wereldwijd binnen rond de 100 vakdiensten. Hoe de hulp raad, met mijn vak wordt. Dus dat jouw al aan hoe select groepkaart het eens is. En dat het haast een miljoenen industrieweten is. Ja. Vooral wat dekdienst nog belangrijk. Hilbrand, let eens even zien. Tikkeltje aan de lange kant in het midden, rint dat misschien ik wat op de voorhand, zo nou en dan. Ja, beste kijkers, eveneens 4 jaar Triple A Hilbrand 525. Vaak mooi te zien dat is dus dekt de achterhand dan dat hij echt net over die indruk van die voorste hoek van hinnen komt. Nee, hij moest een beetje sneller rondtreden vanuit de achterhand. Ja. Klopt. De laatste in deze rubriek, Gosse 522. Dat is dat verzameling waar we doen hier. Hè? Eveneens 4 jaar
De motor zit achter, heb ik al vaker zijn geduurd. En die is bij de ene nou hier, dat is kijk als in de auto-industrie. Die ene motor heeft meer pk's en vermogen en het begint is kregelijk. Ja. Nou ja, we eindigen met Gossen en die had het ik bepaald net onverdienstelijk die met Centraal Onderzoek. Dus daar ken je toch ook nog wel wat verwachtingen van haar. Ja. Ossenweg 2-6, triple A kwam Die Tugerij de 90 punten haal, dan doe je het heel best. Super Sifus. De jongenzoon van de succesvolle hengstenvader Nane 492 heeft souplesse, een opwaartse lichaamshouding en veel beentechniek. Daarbij roemden de menners en ruiters een meewerkende karakter. Deze 4-jarige Gos is een moderne, langgelijnde hengst met veel front. En hij komt uit de bekende Vesta-lijn van stam 25. Zijn sterk preferente prestatiemoeder van 16 jaar is drachtig van haar 12e veulen. Ze leefde ook al een sport-elite-hengst af. Gossen komt dus uit een sterk fokkende merrielijn, waar ook de hengst Hinne 427 uit is voortgekomen. Mooie afstamming in combinatie met prachtige eigen prestaties maken Gossen 526 tot een van de meest felbegeerde jonge stamboekhengsten van dit moment. Beschikbaar bij paardensportcentrum Marem te Marem. Gossen 526 triple A. Ja, nou 526 triple A. Een hiest op Nijmegen een hege verwachtingsweerde, zeggen we dan. En dat geldt eigenlijk voor al die jonge hiest niet meer wat. Maar ja, de Sifus dan zou duidelijk taal spreken. Ja, dan heeft ze ook eigenlijk kans dat ze dat toch ik meer merries krijgen. Hè? Ja. Het gaat uiteindelijk om het economisch gewin bij de hiestehouderij. En dat is heel belangrijk als dan een hiest heeft die wat zelden het in zo'n periode in Exlo. Nou, daar is Gossen een sprekend voorbeeld van. Ja, Bert Ruiters, ik al uit stam 24, nou ja, dat weten wij als kenners al. Daar kwamen altijd hinders uit die werken woonden, die warber woonden, die in de sport ik presteerden. Zowel in tuig voor de zeers als wat later in deze tijd onder het zadel. We willen eens even zien, het heeft wel een prachtig mooi riek front. En dan zullen we zien dat die beweging die in die Sifus eigenlijk verankeren laat. Ja, deze die doet ik mooi. Die doen ze er oer naar de andere kant hierbij. En dan zullen we eens even zien hoe dat liekt. Even een lichte en met name dat verzameling vind ik wel nieuwsgierig, hè? Ja, dan gaat het correct bij het tempo. Jammer, want hij begon heel best. Ja. Als het er heen gaat, dan gaat er in. Gaat er 4 hour in en dan ben je hem kwijt. We zullen zien dat zien tweede omloop ik correct even beter wordt. Want als er vertrekt, dan is correct of stijgt erop. Ja, hij is wel heel imponerend. Ja, dat is zo zonde, hè, dat ze dan net. Nou, herstelt er weer enigszins. Dat laatste eindje is voor u heel goed zichtbaar, mooi op elkaar, maar eigenlijk voor jou thuis. Ja, nou is juist toch dat hij een hele beste beurt maakt. Misschien achter nog ietsje meer spronggebruik. Maar aan alle kanten royaal volmannen. Misschien kunnen we dit nog even zien. Dan kan je dat misschien nog even goed beoordelen. Dat laatste eindje, wie wordt natuurlijk mooi regelmatig. Dan kan ik zien altijd sprong. Ja, zo nog eens even naar het verschil bijvoorbeeld met de vorige. Dus even zien hoe deze hiest uit het schouder voorkomt en daarmee ik eigenlijk omheen komt. En dan achter toch wel heel goed mee komt. Ja, dan kan je twisten over het gebruik van de sprong, maar het is wel goed genoeg. Ja, en deze komt wel, is wel meer verzamelen. Ja. En goed Sanon dan in balans. Ja. Nou, ik ben heel benieuwd. Heel nieuwsgierig. Ja. Die 5 nieuwe hiesten en toch wel onder indruk van Gossen. Ja. Hier Gossen mij en hoe zit het met Faust die het beste presteerde bij het Centraal Onderzoek? Nou, Zet hij erbij of net? Want ja, het kwam net heel uit te ver weer, hè? Ik wil eerlijk zijn, ik heb er 2 bij, maar als het zo uitkomt weet ik niet. Maar dat ben wel mijn favorieten, voor wat dat ik geworden ben. Is er beide. Dat ben Gossen en Heren. Ja. Maar goed, de balhudden die staan in de piste en die besluiten uiteindelijk. Dat ook al. En die luisteren net naar huis. We gaan het wel eens goed, maar ik wel eens totaal verkeerd. Ja, in de samenvatting van de weekend. Toen zijn wij beide, nou, we horen er maar mee op. Gelukkig zit er mensen in het midden die er echt verstaan van. Ja, gelukkig. Ja.
Maar het is wel zo, het is toch alle jaren een mooie rubriek. Die naaie hinders. Ja, heerlijk. Van wat kiezen. Je zult dan cijfers op papier staan, maar je had ze nog nooit zien. Alle oren had je dan een zeker verwachtingspatroon van. Je heb ik al een referentie van wat ze verleden die had. Ja, hier is helder niks. Nee, dat maakt het extra mooi. En ja, mijn hele grote verwachting is hier dan heen. Ja. En als er dan maar één, of in dit geval mij twee, die er dan even een extra show van maakt, dan is mijn dag al slaan. Ja. Nou, heel benijd. En ja, vast aan jury is natuurlijk ik aan de andere kant zo, als je twee uithelft aan de kop, dan jouwt ik een beetje een signaal met jou. Hè? En dan zeggen ze er vaak als ik, ja, maar die staan op het eerste plek en die op het tweede, dus daar maar wij heen. Dat is de andere kant ervan. Maar, zeker bij de jonge hinders natuurlijk. Ja. Ja, dan dekken ze het boekje vol zit een limiet op. Dat hebben we al eens even eerder heel ze maaien 180 medisch dekken in de eerste jaren totdat ze hun oudstameling onderziet. Dan maaien ze 250 geloof ik. Dan maaien ze vrij dekken. Vrij dekken? Ja. Nou. Dan ben ik benieuwd wat ze direct Bert weer even een spultje speelt. Want dat is in deze rubriek natuurlijk wel heel aantrekkelijk eventjes weer. Hè? Om ze even op een verkeerde voet te zetten. Vijf, 2-2 even deze kant op. En achteraan aanstarten. Wie staat daar met nou achter ons sluiten? 5-2-4 en weer één plaats op. Alger. Herren maar wat naar voren. Ja. Kom aan heel eind. Die komt mooi voor rond erin. 5-2-6 en weer één plaats daarachter. Dan komt Gossen. Ik zou dan op het tweede plak komen. Hè? Zat het nou liek het boeien? Maar die maat is dan even een wachtje. Zo even iets aansluiten mensen. Al de hele klus staat op tal zetten, maar we komen er wel weer. Nope. En luister nou ook eens een keer naar Ager. Ga even stilstaan met 5-2-6. Ja, ik denk toch dat gebeurt. Gossen, inderdaad, Herren zou er dan bij aansluiten. Als hij die hele ronde dien had, dan sluit hij achter Gossen aan. En dat zou dan altijd waar we die stoon neer moesten hangen. Ja, maar waarom stiet die je dan nog te waard zien? Omdat Herren er bij aansluit. En dan zou Gossen voorop rennen. Ja. Dan zouden ze nog op de Alstie en ze een beetje zat station hier. Mensen, we gaan opstellen op kop geplaatst. Gossen 5-2-6. Stak hem hier in de jury, ik had wel in de gaten. Dan ben ik die kwijt. Jan Ruimakers namens het KNVB-bestuur zal de hulp... Gossen en Herren. Prijs aangeboden op deze rubriek, aangeboden door Barbara Zwart. Gossen 5-2-6 en Herren 5-12. Dat binnen de twee uit de rubriek Jonge Hinders die te mij gaan. En Ruud Steven en Sabine Zwara. Oer de beoordeling. Het bewijs hebben gehaald en vandaag hun debuut maken op deze hengstenkeuring. Op kop geplaatst Gossen 5-2-6. Een sterk gebouwde hengst met een mooi silhouet. Sterke bovenlijn die actief stapt met veel lichaamsgebruik.
in draf ook heel mooi met het schoft omhoog draaft. Daarom deze eerste plek. Gosse wordt gevolgd door Herre 524. Ja. Hele jeugdige hengst met een fraaie beleiding. Een hengst die met voldoende lichaamsgebruik stapt. En vandaag in draf een heel mooi snel, krachtig achterbeen laat zien. Een hengst die er mooi inklimt in de draf. Dan komen we bij Faust 523. Een hengst met veel voorkomen. Het was jammer dat hij niet helemaal tot rust kwam. In de stap zou hij wat meer lengte in de passen mogen zien. Hij liet al wel wat veelbelovende passen zien in draf. Alleen hij zou daarin nog wat meer rust en wat meer balans kunnen krijgen. Maar wie weet wat de toekomst brengt. Dan gevolgd door Hilbrand 525. Een hengst met veel behang. Een langgelijnde hengst die goed stapt. In draf veel ruimte laat zien. Daarbij iets flitsender met het achterbeen aan zou mogen treden. En tot slot Alger 522. Ook een hengst die een heel rijk front heeft. Hengst die voldoende stapt. Ook ruim draaft. En daarbij iets meer oprichting zou mogen tonen. Een hele mooie jaargang. We nodigen uit voor de kampioenskeuring. Gosse en Herre. Gefeliciteerd. Ja, Gosse en Herre. En dan zou het toch een beetje, Henk, wel zijn dat Faust die natuurlijk toch een beetje als de favoriet in deze ronde ziet. Dat de jury hem dat ik wel degelijk onrekken. Dat er wat onstuimig is, dat er net niet zijn ritme komt. Zowel in het rennen eigenlijk net als in het draven. En wel hoop voor de takkomst, maar Joet wie het net te zien. En dan die is net mee naar de volgende ronde. Dat is dan eigenlijk wel wat eerlijk, ja. Gerechtigheid, vind ik, ja. Op basis van reputatie denk je dan van nou, als je zulke hoge scoringspercentages aan bij het Centraal Onderzoek, dan zal het wel, maar het hoeft dus net. Als zij het ik vind ik persoonlijk, ja. Faust 523. Hilbrand 525 en Alger 522. Ja, en wil de laatste hinders nou uit de bak verdwijnen. Gaan wij nou eerst even... want we jaren de Hulledij zelf de muziek. We jaren de muziek van Status Quo regelmatig voorbij komen. En alle woorden. En dat is tegen belangrijk voor Sandij. En de man die er alles van weet, die stiert nou bij Johanna Brinkman. Uwe Koopmans, u verzorgt al jaren de muziek bij de hengstenkeuring. Ja, dat klopt. Hoe is dat zo zonder publiek? Ja, het is wat lastig, want normaal dan reageer je gewoon op het publiek. Hoe reageren ze op de hengsten en daar reageer je weer mee op de muziek. Het is nog wat lastig, dus je moet je nu concentreren op de hengsten. En hoe doen jullie dat dan? Ja, gewoon die piste goed in de gaten houden. En op het moment dat de hengst binnenkomt en die begint zich te showen, dan leggen we de muziek erachter. En jullie hebben een heel lijstje klaar met muziek die goed past bij de paarden? Ja, dat hopen we dan. Maar we hebben een team van 5 man. Een paar weken van tevoren beginnen we al met een playlist te maken, met een lichtplan. Dat nemen we nog eens een keer weer door en dan bekijken we het programma nog eens een keer. Dan kijken we of we weer genoeg muziek hebben. En zo komen we tot een bepaald punt, zodat we denken, zo gaan we het doen. En reageren de paarden daar altijd goed op? Ja, dat hopen we. En normaal gesproken, een Friespaard die reageert echt op muziek. Dus als je er wat meer muziek achter zet, het is een echt showpaard. Dus die gaan gewoon op de muziek. Dat is gewoon geweldig. En heeft dan elk paard ook een specifiek nummer die jullie altijd draaien? Nee, dat gaan we niet doen. Dat gaan we niet doen. Want weet je, we hebben heel veel hengsten hier in de baan. En het zijn allemaal hele goede paarden. En je neemt gewoon het moment. Je hebt wel een bepaalde lijn van daar gaan we naartoe. Maar je gaat niet zeggen van die hengst heeft die muziek en die hengst heeft die muziek. We pakken gewoon het moment. Ja, want dat zou anders misschien een beetje te bepalend kunnen werken? Of... Dat geloof ik nou ook gelijk weer niet. Ik geloof nog niet dat de muziek bepaalt hoe goed een hengst is. Want het zijn eigenlijk allemaal goede hengsten. Anders ben je al geen goedgekeurde dekkings bij het KFPS. Maar de ene reageert er misschien meer op dan de ander. Maar de kwaliteit zit in de paard en niet in de muziek. Er is altijd één nummer aan het einde die wel altijd dan afgespeeld wordt, hè? Ja, die moeten we gewoon draaien, zijn we verplicht. Status Quo, whatever you want. Ook Henk Dijkstra, dat kan niet zonder. Dus die draaien we gewoon een paar keer.
Ja, zeker. Henk Aas, een speciaal weer voor jou. Whatever you want. Ja, niet alleen voor Henk hoor, maar onder andere. Maar het is wel een geweldig nummer. Past ook precies bij het Friese paard. Dus dat is gewoon traditie en die hoort er gewoon bij. Dat houden we erin. Ja, dat houden we erin. Ja, geen speciale muziek voor speciale hinders. Maar ik herinner me wel dat Jasper Trijs zei... zij is hier eigenlijk altijd dran op status quo. Dus dat is dan wel zo. Goed, we gaan haast naar richting de finale. Want daar zien we al hier ook rustig naar uit. Maar voordat het zo vier is... eerst nog vanzelf toch altijd een belangrijk moment. Het hinder en de fokker van het hier. Daar zien we nog eerst naar. De spots gaan uit, de lichten gaan weer aan. Dames en heren, beste kijkers, op deze mooie dag de online hengstkeuring van het KFPS. Nu een speciaal moment. De huldiging paard van het jaar. Wie wordt de opvolger van Witmer van de Boppelanen? Het is de 10e keer dat deze prestigieuze prijs uitgereikt gaat worden. Het paard van het jaar 2021 is geworden, nou, een merrie. En dan blijven er nog maar 2 genomineerden over. Het paard van het jaar is de moeder van de paarden die nu 1 voor 1 in de baan binnenkomen. Namelijk Boukje C. Proficiat. De 22-jarige stamboek-preferente dochter van Anton 343 staat heerlijk van haar pensioen te genieten vandaag in de stal van Gert Cent uit Netterden. We hebben er wel een kort filmpje van, maar van haar nafok kunnen we hier maximaal genieten. Waar ken ik jullie ook alweer van? Misschien van de keuringen? Ja. Ja, want waar zijn wij hier? In Netterden. In Netterden? Ja. En wiens stal? Van onze opa. Van jullie opa? Ja. Maar wie is jullie opa dan? Gert. Gert? Ja. Gert wie? Cent. Gert Cent, echt waar? Ja. Oh, en wie is dat waar jullie bij staan? Boukje. Boukje? Hé, maar die was toch genomineerd voor paard van het jaar? Ja. Oh, dus dit is Boukje. Maar die is best wel beroemd, hè? Ja. Ja, toch? Maar hoe oud is ze nu? 21 en ze wordt dit jaar 22. Wordt ze 22? Hey, en ik heb begrepen dat ze al heel veel veulentjes heeft gehad. Hoeveel? 17. 17? Allemachtig, wat veel. En is ze lief? Ja. Ja. Maar wie is dan het allerliefste paard van opa Gert? Boukje. Boukje? Ja. Ja. En hebben jullie wel eens opgezeten? Ja. Ja, heel vaak. Heel vaak? Ja. En dan ging ze zeker heel hard bokken? Nee. Nee, is ze lief? Ja. Ja. Leuk hoor. Super. Het is wel mooi, hè? Ja. Voorname oude dame is het. Ja. Ja, super. Boukje C is er dus zelf niet. Maar we willen graag Gert Cent en zijn vrouw Ermie vragen om in de baan te verschijnen. Daar zijn de Gert en zijn echtgenote Ermie Gert Cent. Is de fokker van het paard van het jaar, Boukje C. En we willen graag de nakomelingen van Boukje C in de baan. We hebben natuurlijk al gehad, de KFPS stamboek hengste Mijnte 490. Dan is die weer. Sport Elita AA, de 10-jarige zoon van Boukje C met Gemma Sas. Mijnte jaars terug uit de Verenigde Staten van Amerika, waar hij een aantal jaren succesvol is ingezet in de dekdienst. Definitief goedgekeurd op nakomelingen. Mijnte 490. Zoon van paard van het jaar, Boukje C. Prachtige momenten. Trotse fokkers daar in het midden van de piste. En de volgende mag binnenkomen. We hebben de 8-jarige Vrouwtje C. Kroon AAA van Norbert 444 van Sjaak en Annette de Wit. Die hun merrie meteen naar de familie Eppinga in Gaasland hebben gebracht om haar hier tijdens de hengstkeuring optimaal te kunnen laten zien. Anne-Rikst Eppinga presenteert haar favoriete merrie onder het zadel.
Vorig jaar noteerde vrouwtje 83,5 punten aan Men Ibom. Vrouwtje C is drachter van de hengst Auwert 514. Met als moeder Boukje C. De volgende mag binnen. De 4-jarige Hanneke C. Voorlopig kroon van Beert 411 van Yvette Pen. En die wordt voor deze gelegenheid onder het zadel gepresenteerd door Dieke Klein-Wassing. Pas 4 jaar, Hanneke C. En dan gaan we naar de 17-jarige Renske C. Sterpreferent van Beert 411. Renske C is van Henk Bies en heeft zijn handlangers Laura Adema en Anoushka Visser meegenomen. Renske C is drachtig van Tiede 501. En het is natuurlijk een familiegelegenheid, dames en heren. Het moet een complete verrassing zijn voor Gert Sent en zijn vrouw Ermie. Dat hier de familie binnenkomt, zijn dochters Lotte Sent, Jannie Rijers Sent met man Bram Rijers en de kleindochters Guusje en Josje Rijers. Complete verrassing hier. Renske C. heeft ook nog een volle sterzus en dat is Aukje C. Deze merries zijn dus een volle zus van Mijnte 490 en Hanneke C. Ja, paard van het jaar. Boukje C, 22 jaar. Niet al haar 17 nakomelingen kunnen we laten zien. Maar noemenswaardig is ook nog Dien C en Flip C, de volle broers van Mijnte. Die het ook tot het centraal onderzoek brachten, maar net niet zo ver kwamen. Ze lopen in Polen waar Dien C dankzij een dekvergunning ook al 99 nakomelingen op de wereld zette. Mag ik Sjoerd Veenstra uitnodigen om naar voren te komen namens de vakjury die net als de publieksjury koos voor Boukje C als paard van het jaar 2021. Het woord aan Sjoerd Veenstra. Ja, en daar sta je dan. Ik denk heel onverwacht. Ik denk niet verwacht, misschien wel gehoopt. Dames en heren, namens de vakjury mag ik dan aangeven en uitleg geven waarom wij deze merrie hebben gekozen. Zoals eigenlijk wel bekend is het zo dat de afgelopen jaren, afgelopen tijd, het Friese paard enorm is gegroeid. Populariteit in de fokkerij, in de sport. We zien het paard ook heel veel eerder al met menwedstrijden tuigen, maar de laatste jaren ook heel veel dressuurmatig, dus onder het zadel. En dan zeg ik zelf wel naar de hoogste niveaus. Maar om een dergelijke prestatie te kunnen doen, moet je ook een hele goede basis hebben. En met een basis bedoelen we dan ook in dit geval goede merrie. En ook een hele goede gezondheid. En die gezondheid die biedt ook de mogelijkheden om het paard op een hoog niveau te kunnen brengen. En uiteraard ook de nazaten daarvan. Als we het over gezondheid hebben, dan hebben we het uiteraard ook over duurzaamheid. Nou, en dat spreekt hier denk ik boekdelen. Als we dan bij de genomineerde paarden gaan kijken, dan is er eigenlijk maar één paard, naar ons idee met volle overtuiging. Even heel kort, een paard die nu al een acceptabele hoge leeftijd heeft. Een paard welke heel gezond altijd is geweest en nu nog steeds is. Een paard die eigenlijk na 1 seminatie, wat ik heb vernomen, gelijk iedere keer al drachtig is. En als je dan ook al weet dat er 17 nakomelingen sowieso zijn. Een paard die op de eerste 4 gelijk preferent is verklaard en op de eerste 9 kroonjuweel is geworden. Ik denk dat zegt wel het nodige. Goed, met zo'n enorme staat van dienst kunnen we dan eigenlijk bijna wel stellen dat we naast een vaderpaard, als ik het zo mag zeggen, eigenlijk ook wel een moederpaard hebben. En dat zie ik dan ook als een heel groot compliment. Uiteraard, wat Bert de Ruiter ook al eerder heeft aangegeven, we hebben het dan over jullie merrie, Boukje C. En vanaf deze plaats willen wij jullie dan ook feliciteren als trotse fokker en eigenaar van jullie bijzondere merrie. Dank u wel. Dankjewel, Sjoerd Veenstra namens de vakjury
Dames en heren, paard van het jaar. En nog één keer met z'n allen voor bankje C. Ja, er zullen heel wat veranderingen zijn. Mooi dat in ons midden is Arno Brok, commissaris der Koning van de provincie Friesland. Tineke Schokker, voorzitter KFPS. Maar we willen de familie Cent nog even verder verrassen. Er komen nog een aantal paarden binnen die u ook vast graag van dichtbij wilt zien. Ik zou zeggen, de andere C-paarden laat maar binnenkomen. We willen graag binnen Jersey C. Onlangs haalden ze wederom een AAA-predicaat en 89 punten in haar IBOP-menproef. En die score hadden ze in 2019 ook al onder het zadel. Door ze inmiddels dubbel triple A is. Voor haar sportpredicaat geldt hetzelfde. Nou, volgende uitdaging is vast het sportelite predicaat en model worden. Jersey C. Wat een paard, mensen. Wat een fenomeen. Jersey Kroonsport Triple A. Van Hessel 480. De succesvolle fokkernij van de familie Cent. De moeder van Jersey is Uukje C. Ster Sport, een 16-jarige dochter van Beert. Net als Jersey door Yvette Pen is aangekocht. Naar fraaie fokcarrière voortzet. Waarbij zowel preferent als prestatie in het verschiet ligt. Mary heeft inmiddels 9 Verdens op de wereld gezet en is vorig jaar aan een nieuwe carrière als sportpaard begonnen. Daarachter van Fouke 520 middels Ixie. En een nieuwe carrière als sportpaard ligt in het verschiet voor deze moeder van Jersey, Uukje C. Hier zeer netjes voorgesteld door Tane Visser. Inmiddels zijn ze Z2 Dressu. En dan gaan we er nog één bij halen. Nog een dochter van Uukje. Dat is de 9-jarige Pippa C. Kroonsport AA. En als vader Norbert 444. Die door Corina van der Bunt wordt gepresenteerd. En inmiddels als combinatie ZZ licht rijdt. Pippa's eerste zoon is inmiddels ster en heeft zich gepresenteerd op de tweede bezichtiging. Deze Pippa is drachtig van Fouke 520. Allemaal uit de fokkernij van de familie Cent uit Netterden. Prachtig silhouet met veel beweging. 9 jaar pas. Kroonsport dubbel A. Pippa C. Dan gaan we er nog één binnenhalen. Met grote dank aan de familie de Jong is ook Gerry C. sterpreferent prestatie hier. Ook deze 20-jarige merrie werd door Gert Cent gefokt. Tjibbe Senior, Tjibbe Junior en Ilke de Jong zijn gezamenlijk eigenaar van deze topfokmerrie. Gerry is drachtig van Bartelen 472. Het wordt haar 16e Veurde. Gerry heeft naast 2 sternakomelingen ook 2 kroonmerries gebracht. Hendrika Rita van Beert en Eelkje Rita van Nane. Ze komen uit stand 43, maar even zo goed hebben ze C achter hun naam. De paarden die door Gert Cent zijn gefokt vallen op in de keuringsring. En als sportpaard lopen ze zich ook in de kijker. Vooral het afgelopen jaar is dat opgevallen. Vanuit alle hoeken van Nederland is uw fokkerij hier naar Hari gekomen. Het zijn niet alleen de nakomelingen van Baukje C, maar ook van de andere stam, stam 15, het lijntje uit uw fokkerij. Ze hebben echter allemaal wel 1 gemeenschappelijke deler, namelijk hun fokker. Meneer Cent, voelt u het al een beetje aankomen? Fokker van het jaar 2021 is geworden Gert Cent.
Wat een emotie. Hier komt alles bij elkaar. Paard van het jaar, Bokje C. Fokker van het jaar, Gert Sent. En al die prachtige paarden hier, gefokt door de familie Sent in Netterden, zijn hier aanwezig. De prestaties van het afgelopen jaar, zowel bij de keuringen, de aanlegtesten als in de sport, zijn door de computer van punten voorzien. En u haalde de hoogste score. Een unieke en nog nooit vertoonde prestatie. U heeft het paard van het jaar gefokt. En u bent fokker van het jaar. Het woord aan de voorzitter, Tineke Schokker. Dames en heren, commissaris, daar hoor ik mee te beginnen. Commissaris van de Koning, de heer Brok. Fijn dat u hier bent. En natuurlijk de familie Sent, Gert Sent. Ja, op z'n Fries zeggen we een stik boter in de brei. En beter kun je het niet treffen dan dat jij, als je pap eet, het stuk boter treft. Dus dit is echt top. U heeft het heden, de toekomst en het verleden. U heeft jong talent, wat hier staat. U heeft bewezen fokmerries, de wat oudere merries die het al helemaal bewezen hebben. U hebt jonge fokkers die met uw lijn, doordat u fokproducten aan hun verkocht hebt, konden zij ook, gebaseerd op uw fundament, het fundament wat u gelegd hebt, hun eigen mooie stam opbouwen. Kortom, u fokt, u hebt gefokt en u fokt helemaal in de lijn van wat wij graag bij het Fries Stamboek zien. Een gezond paard, een duurzaam paard. U zei het net al heel mooi, u beiden, van ze willen werken. Nou, dat kon je ook zien. Ik zie ook lachen naar mijn zones, die zijn het volgens mij helemaal met me eens. Ze willen werken, ze hebben een topkarakter. Ze laten dat zien wat wij zo graag willen fokken. Wat wij in onze fokkerij van het Fries Paardenstamboek zo heel graag zien. Dat prachtige Friese paard, wat multi-inzetbaar is, wat zich goed laat bewerken, wat een fijn karakter heeft. Het is eigenlijk te veel om op te noemen, maar u ziet kans om dat paard te fokken. Mooier nog, u deelt dat met heel veel andere fokkers die weer met uw lijn verder mogen fokken. Van harte gefeliciteerd daarmee. En nou mag ik ook nog wat geven, want het houdt niet op met cadeautjes regenen. Dit is het bord. Ik sta geloof ik helemaal verkeerd met mijn rug naar de camera, maar het gaat om de familie Sent. Het bord van het stamboek. Van harte gefeliciteerd. En we hebben... Ja, ik wil eerst nog even zeggen dat ik mij vorig jaar niet voor had kunnen stellen dat opnieuw op deze manier de uitreiking zou zijn. En ik mag dit nu een paar jaar doen. We keken vorig jaar allemaal natuurlijk enorm uit naar weer de grote happening in het WTC in Leeuwarden. Helaas lukt dat niet, maar nu het ook hier is, in mijn oude woonomgeving zelfs, moet ik zeggen dat de emotie en alles wat eromheen hangt eigenlijk even sterk is. En ik had ook u graag natuurlijk al die duizenden mensen op het publiek te Briene gegund op het moment dat u niet alleen fokker bent, maar ook nog eigenaar, paard van het jaar, alles in die combinatie. Want volgens mij is dat nog haast nooit voorgekomen of misschien wel nooit voorgekomen, dat weet ik niet eens. Het is nog nooit gebeurd. Had ik u dat ook heel hard gegund. Maar ik zie dat u ook met uw vrouw en met uw andere familieleden enorm van kan genieten. Ik ben zelf ook een paardenman en ik weet wat het is om een paard van 22 te hebben. Dus het is haar vergeven dat ze hier niet is. Maar ik doe haar vooral ook namens het provinciaal bestuur de groeten. Alle goeds. En we hopen nog dat u heel lang van haar en al de andere producten mag genieten. En ik hoop dat u ook in de komende dagen nog eens terugkijkt op dit hele bijzondere moment. Van harte gefeliciteerd. Alsjeblieft. Dank u wel, commissaris de Koning Arno Bok. En dan houdt het nog niet op met de cadeaus, want de firma birdwatch.com die geeft u ook een prachtig cadeau. Ik heb hier de cheque. Dit is een cheque waar u een complete set Birdwatch mee kunt aanschaffen. Dus dit staat voor een behoorlijk cadeau. En ik weet als fokker dat je nog wel eens wakker moet zijn en moet blijven om op tijd bij een merrie te zijn. Iedereen knikt weer, die aan het veulenen is. Dit helpt daarbij. Dit zorgt voor iets meer nachtrust voor de fokker. Het is u van harte gegund. Ik mag hem overhandigen namens de firma Birdwatch. Alsjeblieft.
De Birdwatch for Horses, de modernste geboortemelder. En natuurlijk een bloemetje. Ook dat nog, alsjeblieft. Oh, en ook nog een paard van het jaar, die deken is er ook nog. Zo is het. Maar het is ook uniek, de commissaris kaart het al even aan. Dit is echt uniek. Fokker van het jaar, paard van het jaar, onvoorstelbaar, familie Cent. Het is u van harte gegund en nogmaals van harte gefeliciteerd. Dames en heren, dit is nog nooit eerder voorgekomen. Paard van het jaar, Boukje C. Gefokt door de fokker van het jaar, Gert Cent. Een ovatie, thuis, van achter uw scherm. De fokproducten gaan zich ook in beweging zetten. En die prachtige hengst mengt 490. En al die andere paarden die ik heb voorgesteld uit de fokkernij van Gert Cent. Dank aan het team van Hendrik Eppinga voor het voorbrengen en Yvette Pen als partner in crime voor het tot stand komen van deze prachtige reunie en huldiging van de one and only Gert Cent. Gert Cent. Niet alleen het paard van het jaar met Boukje C, maar ook nog fokkers van het jaar. Ja. Zag u die aankomen? Nee, helemaal niet. Echt niet. Nee. Ik vond het al een unicum dat ik meer mocht doen als fokker, of ja, met de puntentelling, zeg maar. En ja, ik had daar helemaal niet zo heel erg veel vertrouwen in, zeg maar, dat dat wat worden zou. Echt niet. En tijdens de voorstelling, kreeg u toen wel in de gaten van, ik sta hier niet voor niks te wachten? Nee, want ze hadden mij absoluut helemaal niks verteld. Geen van mevrouw ook niet, kinderen niet. De enige die vanmorgen belde, dat was de heer Kannebeek. En Kannebeek die belt me wel vaker. En hij zegt, je gefeliciteerd met het hoogste aantal punten van Boukje. En ik zei, ja, dat zal het ook wel zijn. Zo, meer niet. En er is er ook niet meer over gesproken. Hij heeft over hele andere dingen gehad. Dus, ik ben altijd met Kannebeek, toen in het verleden, begonnen paarden zoeken in Friesland. Maar paard van het jaar en fokker van het jaar is nog nooit eerder gebeurd. Dat is uniek, hè? Nou, dat vind ik wel helemaal fantastisch. Ja. Ja, dat wist u ook niet? Nee, absoluut niet. Ik had er ook helemaal geen verwachtingen van. Nee, helemaal niks. Hoe trots bent u op de lijn die Boukje ze heeft achtergelaten in de loop van de jaren? Ze is nu 22. Hoe trots bent u erop wat er uiteindelijk allemaal uit die merrie voortkomt? Ja, dat is onbeschrijfelijk eigenlijk. Ja, altijd meteen drachtig. Altijd de veulen gehad. 1 keer dekken en het was raak. Tot zelfs vorig jaar nog weer. Want toen heb ik ze daarvoor 1 jaar overgeslagen. Omdat mijn dochters meenden dat papa, je moet stoppen. Die is zo oud, daar moet je een keer mee stoppen. Het is goed geweest. Ja, en toen kwam ik bij de gebroeders van Manen. Ja, zegt hij, maar die merrie is gezond en die heeft nog nooit iets gehad. En dit en dat. Doe het nog een keer. En daar is nou weer een veul en hengstveul uit. En die staat bij Van Manen in de opfok. U kwam hier vanmorgen met het gevoel, ik heb misschien kans op het paard van het jaar. U gaat terug met een uniek feit. Fokker van het jaar en paard van het jaar. Ja, daar had ik helemaal niks van verwacht. Ja, want de familie Pen die had me uitgenodigd, want nou zou Jerzy vanavond komen en die zou hier iets kunnen betekenen voor de fokkerij. Of voor de fokkerij niet, maar voor het algeheel welzijn, zeg dat maar. En wij hadden tijd om eens een keer weer rond te gaan, omdat je kunt bijna nergens naartoe. En ik zei, nou dan gaan we een keer helemaal Friesland weer door. En en zodoende zijn we hier gekomen, want wij waren vanmiddag om 1 uur al hier. En toen zijn we helemaal naar de zee op geweest richting Makkum en dagje uit. Ja, en Stavoren en daar naar boven. En we wilden eigenlijk nog naar vrouw Volkersma in Pinjum. Maar wat betekent dit voor jullie stal? Ja, wat betekent dit? Iets moois
iets moois kun je niet hebben. Want ja, omdat ik eigenlijk op latere leeftijd pas begonnen ben met het fokken van Friese paarden. Ik had namelijk geen opvolger in het bedrijf. Dus ik moest mijn bedrijf zo langzaamaan afbouwen. En ik dacht, ja, ik moet toch wat te doen hebben. En toen ben ik eigenlijk Friese paarden gaan kopen. En die eerste veulen wat ik kocht, dat was bij Kannebeek. Hoe oud bent u nu? Ik ben nu 77. En hoe lang gaat u nog door? Ja, ik heb altijd gezegd tot mijn 100ste. Maar ja, of dat lukt, dat weet ik niet. Maar ik heb nog wel in mijn werk contracten lopen tot mijn 80ste jaar. Die dan pas beëindigen. Ik wens u er veel succes bij en gefeliciteerd. Dankjewel. Jongen, ja, hij wie gewoon hier even en het dacht van, ham waar wit, leuk dat ik erbij zit. Nog even de toeristische route dwaan. En dan wil je vervolgens paard van het jaar en fokker van het jaar. En de man weer verstuiveren. Hartstikke leuk toch om even te zien. Hartstikke leuk voor zelf is ik dat we nog echt naar de finale gaan. Daar zitten we toch machinaal op te wachten. De finale, maar de finale voor de jongere hingsten. De finale voor de oudere hingsten. En uiteindelijk de algemene finale met de kampioen en de reservekampioen van dit jaar uitkomt. Wij presenteren dat jou achter elkaar. En de eerste hinders zullen dadelijk al komen, denk ik. Ik ga nou even naar Bert Ruiter die nou de ringing giet. En dat betekent dat we de eerste hinders naar binnen krijgen kennen. We luisteren even mij. Eerst de oudere categorie. Maar de imponerende Alwin vanzelf voorhoorn. Ach, wat weer geweldig. Toen aan een lange lijn. Ja, dat is nou uit. Ja, je zit, dat zijn we van Monnik al, je zit natuurlijk nogal wat tussen, hè. Voormalig kampioen, huidig kampioen, Jurre, Johannes, 4-8-4. Tiemen is natuurlijk net misselijk. Alwin is een prachtig mooi hinder en had ik een mooie staat van Sjenst. Ja, dit is net misselijk. Nee, dit is top of the bill. Ja. Toch, dat is altijd wel nieuwsgierig vanzelf. We hebben de oudere categorie, de derde categorie. Docht hij mij voor het kampioenschap de oudere categorie? Of komt hij uit de jongere categorie? Is toch altijd wel? Ja, dat is het spanningsveld, ik. Naar rechts, zoals we het 2 jaar geleden ook hebben En vooral voor Jelmer Chardon, denk ik, is het uur der waarheid. Want dat Jurre, je net bij de eerste 2 eindigt je zoeken, dan is het voorbij. Met alle respect uiteraard. En nou is het even vanzelf, waar maak je er blowen? Ja. Heel Friesland kan weer even heel Nederland. Ja, dat is schitterend. De kerst het eigenlijk nou ik al op beeld van die man alle geschenkt. Ze staan alle keer op scherp. En in opperste concentratie om niks aan de tafel te laten. Referent Alwin 469. Preferent verklaren van de man. Voor 478. Johannes 484. Alle keer kanon eigenlijk, hè? Ja, het is ongelooflijk wat je stiert. Maar bij de jongeren staan ik heb weer kanjers tussen. Ja. Dus wat dat betreft ben we er nog lang naartoe, denk ik. Ik denk dat het mooiste nog komt. Daar ben ik voor. Uiteindelijk is dat slot van de dij altijd fantastisch. De schifting is west. We hebben hele mooie hindersjoen. Dat is heel pro te season. Maar dan gaan we uiteindelijk toch naar die finale tijd. En daar komen we, ja, in die oude giet dat natuurlijk ik altijd voor de 10.000 mensen. Die in de meesten echt uit hun plaat. Maar ik nou feels toch dat we een apotheose tag en dat er spanning in de zaal komt. Klopt. Zelfs al is er hier net volle publiek. Gelukkig wel een peermeisje op het tribune. Ja, machtig om die spanning te vielen. Die vielen bij hier. Ik ken de meesten thuis natuurlijk net vielen. Ja, misschien dat ze maar een grote ploeg bij elkaar zitten. Ja. Maar wij vielen die spanning hier heel nadrukkelijk vanuit het kamp van de voorbrengers en de eigenaren. En dan merk je toch ook wel een beetje aan de entertainer in u vermidden, Bert de Ruiter, die dat spul voortreffelijk weet te spelen. De Boerhengdek staan we zullen weer zeer spannend maken, mensen. Prachtig commentaar. Zo dadelijk de binnenkomst 1 voor 1 nog van deze 4 tophengsten in dit eerste kampioenschap.
Muziek. Nou, we hier in het Krekko Status Quo met Leo Koopmans. Nou, het draait alweer. Whatever you want. Maar net bij een hinder hebben we het. Daar komt de eerste binnen. Alwin komt de ring in. 4, 6, 9. Voor mij al hier nog even zien litten. En zat ik al zei, nou net met een lijn, maar nou aan de hand. Het zal een heel verschil bij zijn, denk ik. Vandaag gehuldigd hier. Preferent worden dus wat dat betreft voor de baas kan het net meer verkeerd wordt. De publiekslieveling op de KFPS. Het is een hoofdprijs voor Joet, voor een deel Alwin. Dat is ook weer. Nou, daar komt Alwin. Edwin Gotter, zet hem op. Oh, die stiet je te wachten zien. Die komt haast niet de laatste omloop aan beurt. Twarrels is nog. Ja. Ze kom je zonder bast een geweld op u zo. Ja, dan maak je super een stap achteruit. Ja, een stap achteruit. Maar we zien nog even mij, Henk. Schitterend, maar... De beweging is er natuurlijk wel degelijk, hè? Ek aan de hand. Ja. Maar toch achter nou een beetje minder uitzoeken dus van de man. Kan je nou merken dat er geen steun heeft vanuit die beide jagelingen. En dat er nou zelf meer zijn achterhand eronder brengen moet. Maar toch heel acceptabel. Maar zo spectaculair is van de man in een lange lijn. Krijgt justjes wat minder, maar hij maakt het wel een hele beste beurtje. Het bloot gewoon een heel mooi publiek, maar hinder ik. Maar het zijn dat het hinder vrij lang is in zijn middenstuk. En het kruis heeft toch wel een beetje moeite om goed aan te sluiten. Dus ik alweer in 2009 was dat voor het laatst echt bij de laatste fjouwers. Ja. 8. Maar ja, voor Vonger geldt eigenlijk hetzelfde verhaal. Van de Monik in de jagelingen super. Van de oudringste die we hebben. Ik ken Hendrik dat nou ik bewerkstelligen. Kijk, voor Vongers wordt best wel een verrassing wezen dat er hem bij de laatste fjouwer voegt. Dus kampioen of reservekampioen worden kan in deze klasse. Maar desalniettemin. We zullen het zien. Prachtig opgesteld. Hier is, dames en heren, beste fans, thuis. Hier is Vonger 4-7-8. Hier is zelf nog reservekampioen bij de andere Hingsten in 2020. Ja, klopt. Zeker net onverdienstelijk. Nou, misschien heeft er voordeel van zijn thuisbasis hier. Maar de strijd is iepen en eerlijk en spannend tot aan het laatste taal. Mensen draait zien nog op de tribune hier, ik niet de brand, hè. Voor de meesten niet er binnen, zeker. Maar zo even naar de gong, Henk, want daar zitten we hier voor. De eerste omloop is best genoeg. Maar om mij te doen aan het laatste, daar zit er toch nog een schepje bovenop, maat, hè. En rijdt Hendrik dat op. Maar die ijsbaan is zeker onder. Ja, dochter toch hartstikke best in is het waarom op is. Krijgt justjes beter als de eerste. Mooi royaal uit de voorhand bij optreden en ik toch wel een goed aansluitende achterhand. De slotdag van de KFPS Hengsten. Vonger docht eigenlijk naar verwachting wel, hè? Ja. Dit stelt zeker net teleur. Nee. Van het jaar. En het bloed, ten alle tijden natuurlijk een momentopname. Hier hebben we Johannes, denk ik. Nou, ik ben naar Johannes. Ja. Alleen die natuurlijk toch reservekampioen, algemeen reservekampioen. Ik is alles wie kampioen bij de Ouderhingsten in 2020, wie algemeen kampioen. Jij er alweer is natuurlijk wel een hinder wat nog er nog ik heel jeugdig opstiert. En ben wel benieuwd wat hij nou zien laten kennen. Dat hij hem weer echt in die kampioenstrijd mengen kan. Nou, we zullen zien vakker, Johannes Bakker uit Dedjem, die zit denk ik vol spanning thuis. Ik voor het scherm van Omroep. En we zullen zien hoe Marijn, Zwart, de voorbrenger en Aangeokkema te geren in die eendrachtige geerwerking Johannes optimaal voorbrengen kennen. Ja, we dat front eens even zien. Destijds als debutant in 2015, voortkampioen. Ja. Heel bijzonder.
Even zien nou het Marijn. Ja, front is prima. Beweegt heel soepel toch, ik wil toch het lief. Ietsje meer snelheid misschien nog in het achterbeen, maar dat komt misschien direct in deze tweede ronde. Want eerste weer rond volwanden. Rent heel verheven van voren. Nou, de laatste ruchte. Liet dit op mijn achterhand een beetje afwitten, Henk? Of? Nou, afwitten net, maar het kon een beetje sneller omsluiten. Ja, wat beter omsluiten. Misschien kunnen we dat nog even zien, dat stukje. Laatste eindje, ruchteindje, nog even in de slow motion. De laatste komt binnen. Ja, dit er nog even. Ja, zo. Zo, wat? Ja, nou zullen we er in vertraging toch bij Roosnaai, maar dan zou het heel goed zitten kennen. Hij zou nog iets meer sprongenbruik herkennen achter, maar hij brengt toch wel goed onder. Is nog wel een heel jeugdrogend hinder, hè? Ja, super jeugd. Ja. En ik in de valkerij natuurlijk is in het algemeen het een van de betteren, hè? Ja. Te geren met Jalle. Ja, ik kan wijzen op mij. Jazeker. Ja. Ja, daar staat er dan. De kampioen, voor jou ook keer. 3 keer achter elkaar, toen een hier net. En nu is er weer, verleden die weer er weer als kampioen. Heel verrassend. Omdat hij toen uiteindelijk net als eerste naar de finale kwam. Hij kwam als reservekampioen naar de finale en won toen het kampioenschap. Ja. Maar we zullen zien wat er nou doet bij Reinder Agricola. En Jurre is van Tito goed in balans. Nou even zien naar het beeld hoe het was. Want vorig jaar groeide Jurre ik in de ring van zijn optredens naar een absoluut topniveau. En als ze fans zijn van Jurre thuis, laat het nog een keer horen voor Jurre. Maak het even een iets tussenpasje. Ik vind hem toch iets minder overtuigend dan Van der Molen. Is goed, maar mist krek dat laatste, naar mijn betekenen. Nou is er weer die laatste paar posten, maar ja. Maar wel mooi in de regel, maar dat hebben we natuurlijk nog net zo volle schoen, net zo volle fouten erin. Nee. Maar, nou. Ja, ik vraag me af wat het genoeg wezen zal. Het gaat er eerst vooral om dat er een mengen kan in die kampioenschap bij die oudere hingsten. Ja. Ze keren terug. Ja, het hinder had natuurlijk niet meer te bewijzen, laat dat duidelijk wezen. Zo zit het. Voor jou ook een kampioen. Alleen nog de grote wissel in de jaren 70, maar dat weer echt een orentiet. Ja, die won het 6 keer, kerst net vergelijkje. Toen stond het stamhoek er heel oors voor, wie de volle minder hinders, wie de competitie volle minder groot. Dus dit is toch wel het hinder wat in de laatste jaren het meest bijzondere zien had. Maar Norbe 3 keren zijn we er nog in massa. Voor keer, dat is zeldzaam. Nooit vertoond. Stond van de morgen nog een mooi stuk in de Jouwerkranten, dat onwisselijk. En toen wilde ik even opmerken dat in die tijd doe eigenlijk het enige wie die er professioneel voor stier. Omdat er in Utrecht op de kliniek altijd ter dekking stien had voor een groot pad van zijn leven. En dan kwamen hier nog wel eens hinders, net zoals inspecteur Harre Mulder. Nou, die hinder winterjas nou, die binnen de dijste voor nu plukt. En nu staan ze er al een keer picobello voor. Dat is zelf wel fjouwer, hè? Ja. Hoor het waar krijgen we net met de shit? Ja, blijkbaar net. Dat betekent dus dat van die laatste groep de 2 net komen. Eerder op deze dag. Geselecteerd voor dit kampioenschap. Niet alleen de draf wordt meegenomen. De jury kijkt nu ook nog even naar die stap. Ook zo belangrijk in de fokkerij van het Fries paard. Ik denk dat ze er nog niet helemaal uit zijn. Johannes, Jurre, Albin en Vonger. Vandaar dat de firma Koopmans er nog 1 keer een spannend muziekje achter zet. Albin, Vonger, Johannes, Jurre. Wat een kapitaal hier bij elkaar. Maar is er nog een keer of krijgen we voor dadelijk een selectie? Ik denk het laatste. Ik zou kennen dat ze nog 2 opnieuw in draf zijn willen, maar... Je weet het net.
Maar ik denk het haast net. Zware beslissing die genomen moet worden. Ze zijn nog in overleg. Ik heb even geluisterd, maar ze zijn er echt nog niet uit. Ja, dat weet je nooit. Ja, maar ze krijgt hier even een close-up van de jurytafel. Dat is juist wel dat ze nog druk oerlisten binnen hield het, ja? Het zie ik wel tegen bij elkaar. En elk had natuurlijk zijn inbreng en wil zijn mening al ventileren kennen. Ja. En dan is het door de voorzitter, in dit geval Sabine Zwager, om daar een verantwoord besluit in te nemen. Want er moet al een keer een besluit genomen worden. Dan neem ik toch gewoon dat die rubriek... Dus Jan Hellings die... Dan neem ik toch gewoon dat Tiemen en Menne aanstaan bij de jongeren hier nog meedogen Ja, voor denk het het ik. kampioenschap. Ja. Dat die nog net bij de ouderen mee rennen. Mensen, alle 4 hengsten worden opgesteld. Nou. Hoeft dus niet bij de uitgang te gaan staan. Die gaat er nog uit, die gaat er nog uit. Sabine gaat alle 4 hengsten eerst bespreken. Dan zegt ze wie de reservekampioen is. En dan maakt ze de kampioen bekend. Zo doen we het, Sabine, hè? Zo doen we het. We krijgen geen rondes meer. We krijgen al dadelijk de jurering. En weten we, ik dadelijk waardje kampioen en reservekampioen worden in de eerste klasse. Dus Sabine Oudere Zwager. hengsten. En wat een kwaliteit hebben we in de baan. Alle 4 hengsten, zelfs de oudere hengsten, die waren in topconditie. En die presenteerden zich ook weer ultiem. En voor ons werd het ontzettend moeilijk. Dat hadden we vanmorgen al. En dat hebben we nu weer. Want de hengsten zijn allemaal zeer aan elkaar gewaagd. Het gaat om hele kleine verschillen. En wat ik ook zei, we hebben nu een kampioenschap, maar de dag is nog niet voorbij. Wie weet wat er nog kan gebeuren. Op dit moment maken we reservekampioen van de oudere hengsten. Een hele mooie opwaarts gebouwde hengst. Met een voldoende stap en een hele mooie opwaartse draf. Jurre 495. Jurre reservekampioen bij de oudere hengsten in ieder geval. En nu de kampioen. Ja, met alle respect naar Alwin en Vonger, die zich echt uitstekend hebben Johannes. gepresenteerd. Wordt kampioen van de oudere hengsten, Johannes 484. Johannes 484, krek als vleendier, kampioen bij de oudere hengsten. Toen weer na het tweede, toen weer Jurre nog bij de jongere categorie. Dus die zit nu bij de oudere en die wordt hier nog tweede en giert aan mei naar de finale. Johannes 484. Daar is alles voor te zitten. Maar mijn mening. Vleendier maken Jurre toen nog een stap omheen. De vraag is dat er dat nog ik nog wel ken. In ieder geval vanuit de ouderen natuurlijk wel minder concurrentie. En die giert toch weer keurig als reservekampioen naar de algemene finale. En dat op zich is alweer prachtig. Voor de kampioen Johannes 4. Ik vind van Johannes echt een topprestatie. Just hoe lang had hij al min of meer onder de top meedocht. En dat geldt trouwens voor Jurre eigenlijk ook. Dat is toch weer op dit plak te landen komt naar alle succes die ze al hand heeft. Ja, Johannes is hiermee voor de tweede keer op Riege kampioen bij de oudere hengsten. Dat is natuurlijk ook wel heel bijzonder. Geweldig. Eigenaren JPW Boot Hillegom en JJH Boot Hillegom. En de VD Age Okkemaans Siegerswoude. Kampioen oudere Het hengsten. ene vreemde hier dat het er in de voorronde nog uitgang. Het loopt achteraf eigenlijk heel vreemd. Maurits 437. En de merrie van Jasper 366. De Fokker H. Dijnem in Schaart. Eigenarenstal Chardon in Jorwert. En Hans-Jurgen Niemeyer uit Bremen. Nou, toch uniek. Bij de hengsten keren dan nog een keer terug voor al. En beide ik bewezen vakhengsten. Ja, dan geldt dat voor die oren ik, dit keer rond. Maar Hulde ook van ons jurykorps. Voor de mensen achter de kampioen. En de reservekampioen. Het lijkt haast een beetje bij Johannes ouder hoe beter. Want hij was heel verrassend toen destijds kampioen. Toen werd hij een aantal jaren wat minder. En de laatste jaren is er natuurlijk weer aan alle kanten bij. En is er al 3 keer achter kampioen bij de oudere hengsten. Dat is wel een hele bijzondere prestatie. ja, heel knap. En verleden jaar ik algemeen reservekampioen.
Ja, kennen dit hier toch nog wel een stapje meidje. Maar de concurrentie in die jonge hiesten is ook griezelig groot. Wij hebben een paar hele beste jongens straks. Dus, Ja, ook griezelig groot. Wie even op Teun. Ja. Heren en Gossen. Gossen die natuurlijk fantastisch in de nijsten. Teamen. Ja, en Matthijs natuurlijk is nog afwachten. Kan die toch nog even het ritme pakken aan, ja of nee? Kampioen van Het is heel onvoorspelbaar. Zaken. Hulde van het jurykorps. Maar dit hebben we gewoon een toch wel heel mooi, stijlvol. Deze beide kampioenen. Ja, jammer je je van vinden dat er nou toch weer dat er nou reservekampioens bij de andere hiesten. Nee, voor jou een keer kampioen, algemeen kampioen. Hier bij elkaar. Ja, dat is toch een topprestatie van deze hengst. De kampioen Johannes 484 en de reservekampioen Jurre 495. Ja, felicitaties natuurlijk voor beide staan. Toch lekker maar en Chardon, Chinorekoor. Vrienden en concurrenten. En hoe griezelig hulpwerkers. Ja. Altijd bij hun hinders aan de gang. Kampioen Johannes 484, reservekampioen Jurre 495. Ja, felicitaties aan beide staan, wat dat onbelangrijk is. Ja. Nou ben ik eigenlijk met die jongen ik wel benijd dat Hagen die je nou dus mij de kampioen bij de orde voor hier dat hij met beer de echt een kaart maken. Omdat hij dat zelfs aan vertrouwen in hier. Ja. Nou, we zullen even genieten van kampioen Johannes en de reserve Jurre. Ja, bij de hengstuk. Kwart en dan moet dat kampioenschap. We gaan naar de kampioenschap. Ja, en dan gaan we van de jongen hiesten. En dan hebben we er toch maar even 12, 6, 8, 10 en mijn team en mannen erbij 12 hiesten die hen daarvoor melden. Nou, we gaan er nou eens even lekker voor zitten. Ja. Nu kunnen we nog even achter elkaar terug genieten van een hele grote mooie beweging. Ja. En ja, zoals ik al zei, Henk, het is eigenlijk net een verzin op dit moment. Dat we misschien makkelijker bij de oudere hiesten dan bij de jongeren. Nou, dat denk ik. Zeker zo'n het aantal, maar vanwege de kwaliteit natuurlijk. Hè? Ja. Die wel heel opvallend weer in die jongere rubrieken. Waar krijgen we nou dadelijk als eerste bin? Ik zocht Mark-Peter Spaan kleerst die. Ja, en hier komt de Volmer al. We krijgen eerst zelf al hier de voorstelling. Ze komen al hier eerst mijlkoor de ring in. Ja, stappen. Hier hebben we Spaan met Elias. Kampioenschap jonghengsten. Ze komen binnen. Twaalf hengsten totaal. Dan Menne. Tiemen. Dan Tiemen. Dan Mathies. Dan Teun. Ja. Dan Howard. Als er maar één ronde stappen. Kun je wel eens even een stap bekijken. Arend. Eén ronde stappen. En Beent. Arend, Beent. Voeke. Mansen. Martsen. Met het bijzonder onderzoek. Heren. Martsen, Heren. En Gossen. En Gossen. En dan hebben we ze al hier aan. Wat een imponerende collectie van echt top varkhingsten uit uw varkerij. Om een piekenvel van te krijgen. Tolve. Nou ben ik benieuwd wat ze hiermee doen. Want ze toch al een keer drabelen of dat ze er toch een peer uitsmieten. Vanwege, dat klinkt wat negatief, maar een peer uitsturen om net voor de draf rond in aanmerking te komen. Ja, het lijkt me wel. Tolve is wel een hele protte. Ja. Dus ik kan me voorstellen dat we het ritueel krijgen dat hengsten worden opgesteld. het ruiter eerst even naar de hoek giert en dat er een aantal uitgaan. Maar er zult toch nog wel een flink ploegje oerblowen wat nog een keer voor rennen mij.
Ja, maar als we naar de tijd zoeken, dan zou er wel tijd wezen, zo'n je zeggen, voor ze allemaal nog een keer een kans te Zeker. geven. En aan de andere kant, je komt er ook wel wat bekaaid uit, hè. Als je er nou maar een stap rond je al uitstuurd worden zo. Dus we horen dat nog even niet op. Ik zou zeggen, hoe het hek en vertel ze dat even, Henk. Dan... Dit is weer een bijzonder moment. Kampioenskeuring Jong Hengsten. Mooi. Weer in beeld gebracht door Omroep Friesland. Geweldig gedaan het team. Wat een mooie samenwerking. Dat al voor de 11e keer. Bij 50 mensen thuis. Dat Elias, Henk, die is van 2009. Hier die eigenlijk net mij in de oudere groep. Die is van 2009. Kunnen door 52 Ja, zijn. wel opvallend. Ja. Gaan ze nog één keer voorstellen. Maar ja, Martsen rent je erin tussen en die zit niet op, hè? Ja, maar die is natuurlijk wel een stuk jonger nog. Die is van 2012, hè? 4-9-6. Tiemen 5-0-3. Mathies 5-0-4. Teun 5-0-5. Auwert 5-1-4. Arend 5-1-5. Beent 5-1-7. Fouke 5-2-0. Martsen 5-2-1. Herre 5-2-4. En Gosse 5-2-6. We gaan in stap. Ja, de hinders komen alweer in beweging. Alweer rennen, instap, zien laten hoe dat eruit zocht. De jury zal er maar aandacht naar zien. Want nogmaals, het is net een makkelijke taak. Dit is echt moeilijk. De hinders onderin van een net volle. Er zit echt fantastische hinders tussen. En het viel nou in de piste eigenlijk bij precies dezelfde spanning als Nies krijgt. Hè? Doet die oude hingsten voor het kampioenschap binnenkwamen. Die spanning die is just en viel nou weer heel nadrukkelijk. Elias wordt left naar hoe, zeg ik. Maar Mark Peter Spaan zwaarder dat er net naar boeten gaat. Er zijn hier al vlak voor dus de Almennen. Niemen. Mathies. Teun. Auwert en Arend. Wat een collectie. Indrukwekkend. Het zwarte goudschoentjes is er wel. Bekende plekje. KPS Hengstenkeuring. Daar waar het zeer spannend gaat worden. Want de jury heeft beslist om direct al een selectie te houden. Dan krijg je toch een selectie. Ja. Al voordat ze weer rennen maaien. Ja. Nou, bezit dus dat er nog een aantal uitkeren. Dit wil mij luisteren. Elias, de ware ambassadeur in de dressuur van het KFPS. Dat heeft hij zich vanmiddag onder het zadel weer ongelooflijk mooi laten zien. Herge zei perfect, de perfectie nabij. We zijn trots op Elias, maar in deze kampioenskeuring gaan we afscheid van hem nemen. Applaus voor Elias 494. Elias gaat net mee naar de finale. Nu wordt het niet net heel dag. 496. De jury heeft bepaald dat niet alle hengsten door mogen. Maar Menne 496 blijft in de strijd. Menne bloot erbij. Als tweede uit zijn groep, maar bloot er wel bij. Ja. Dan Tiemen 503.
Zijn al wat staan die hengsten er geweldig voor. Kijk naar het mooie niet of wagen. ik verwacht, De zie. oortjes erop, het edele hoofd. Geweldig. En ook Tiemen 503 mag nog een ronde verder. Dat zou je dan ik haast verwacht, hè? Ja. Op het moment blowen mij dat team er in bloot. Het was het weerzien van Mathies 504. Vorig jaar hebben we even een jaartje moeten missen. Het jaar daarvoor, hebt het toen kunnen volgen, werd Mathies de kampioen. Gaat hij ook dit jaar de kampioen worden? Nee, want we gaan afscheid nemen van Mathies 504. Ja, Mathies had het jullie toch net zien litten en die giet er dus uit. Toch wel verrassend. Teun 505 wordt opgesteld. Vorig jaar liet Teun zich geweldig zien. Was dat dit jaar ook zo? Gaat ook Teun de baan verlaten of blijft hij nog een ronde meedoen in de strijd om het kampioenschap? Hij kijkt al even naar Rijn, die staat daar bij de uitgang. Maar Teun mag binnen blijven. Zo me ik verwonderen eigenlijk dat hij eruit moest. Ja, dat ik dan net begrepen. Nee. Howard 514. Niet alle hengsten kunnen door mensen. Want we hebben er toch behoorlijk veel in dit kampioenschap. De jury heeft beslist. De jury bepaalt dat Howard 514 binnen blijft. Bert maakt ik eens wat oors bedenken, want hij zei iedere keer niet allemaal kunnen ze blijven en naar mij ze blowen. Ja. Bij het voorstellen zo even kreeg hij behoorlijk wat applaus. Arend 515. Was dat zijn laatste applaus in deze kampioenskeuring? Of gaat hij nog meer applaus halen? Dat denk ik wel, want ook Arend blijft bij ons. Geweldig hengst wordt opgesteld met nummer 517. Enige jammer is de naam, want ik ben niet in Friesland geboren. Voor mij blijft het moeilijk. Age, die kan het zo mooi uitspreken. Hoe is het ook weer, Age? Ja, precies. Bernd 517. Gaat het doek vallen? Voor die hengst met die moeilijke naam zou voor mij makkelijk zijn. Dan hoef ik die naam niet meer te noemen. Maar de jury beslist en die wil hem gewoon binnenhouden. Bernd, ja, Agen verwachtte er vroeger van. Nog hij mij meidwaar. Ja, hij dat is had een nog ding wat zeker is. Hij had jullie nog kans, hè? De Sjors dat ik heb gezegd. De voorstaand. Modern. Superveel uitstraling. Maar ik zei het, niet alle hengsten kunnen binnenblijven. We gaan afscheid nemen van Fouke 520. Fouke mij net mee. Fouke valt af. Fouke 520. Net ingeschreven in het stamboek. Hele mooie presentatie onder het zadel laten zien. Kijk ook hier naar het mooie behang van Martsen 521. Van Martsen 521 gaan we nu afscheid nemen met applaus. Ja, voor nu wordt mij net. Kom ik als tweede achter Elias Terwij en... Herren 524. Jonge hengsten hebben zich top laten zien, dat mag gezegd worden. De jury heeft dan ook bepaald dat Herren 524 gewoon binnen blijft. Ja, Herren bloot binnen en Nou, Henk dan bloot gas ik win. Tuurlijk, dat ken het oors. Voor de tweede ronde. Immers ze moeten dan allemaal individueel nog een keer voorbij komen. En willen toch op tijd klaar zijn. Gosse 526 is de laatste in dit rijtje. Ja, het optreden van Gosse 526 heeft de jury overtuigd. En ook deze hengst blijft binnen. Ja, en dan mogen ze er allemaal uit. Dan mogen ze zo dadelijk nog 1 keer rond. Ja, zo houden we er dus 8 uur. 4 uur vallen er aan, Henk. 8 blowen er uur. En die maken alle jaren kun je nog een keer zien litten. Ja, nou. We hebben een hele mooie selectie. Ik net helemaal verrassend wat er u giert, mag ik eerlijk zeggen. Alleen aan Mathies misschien op basis van reputatie, maar had het duurt net zien litten kennen. Nee. Hier natuurlijk misschien bij de stapronde dat de jury toch nog dacht van wat doet het, maar het is net gebeurd. Nee. Dus Mathies is eruit. Had dat hier van blessure net, wat dat betreft, net helemaal lekker trostien en kunnen dit hier net brengen. Nu moet het. Nou ja. Wie imponerend die zijn kampioen hier. Ja, enorm. 8 hengsten nog in de strijd. Maar je moet je naar Teun, je moet je naar Gossen. Die hebben al gezegd, We hebben een nieuwe helden onder het firmament dat het een beetje mij zit. Hoe? En dat is ik het mooie zijn erom. jullie er al uit? De jury nog lang niet.
Gaan ze binnenhalen zo dadelijk 1 Nee, had wij er Ludwien. Zijn nu moet het gebeuren. Dan wordt het nachtburg bij me. Het moment van de waarheid is daar. Soms kun je wel zeggen van, nou, ik denk dat die en die het net wordt. Maar omdat het in waar het wol wordt. Ja, soms is dat niet eenvoudig. Ja. Ja, maar dat komt natuurlijk ook omdat de verschillen aan de top zo verschrikkelijk liet zijn. En de eerste mag binnen. Ik moet wel zeggen dat qua indruk natuurlijk Teun en Gos en Herre gaan echt hele mooie dingen zien laten. Als die dat nog een keer zien laten kennen, dan is het zeker meedoen. Wien vind ik moeilijker. Ja. Kampioenschap jonge hengsten. Mennen als eerste. Voorgesteld 1 keer voor de jury. Maar ik excellent in conditie. Arie en Aukje, de hoek natuurlijk vol spanning toezicht in deze kampioenskeuring. Te zien hij hun een eerappel. Mennen. Jongen hier wat. We zullen zien, in de kracht van zijn leven. Wat kan hij doen? Ja, de eerste. In Duitsland, jetzt geht's los. En klappen jullie even meters voor mannen. Henk. Nou, maak het geen fouten als zodanig. Ik in het achterbeen wil iets sneller ontsluiten zijn wil. En ik geef het je te doen hoor. De monsterkrachten doen het ook fantastisch. Mannen 4, 9, 6. Net is maar net overweldigend, hè? Nou ja, heel reaal goed, maar net heel explosief. En dat zei van nou, dat vind ik een kampioenskandidaat. Zat er nou in. Dan moet er toch nog wat oors gebeuren, heb ik het idee. Want we hebben de staat van extase nog net bereikt. Nee. Dat is even speciaal voor onze Duitse kijkers. Jetzt geht's los. Oostenrijk deed ook mee. En de volgende is binnen. Teamen. Zo doen ze wat dat betreft in volgorde van rubrieken. Ja. Mennen als eerste en teamen als tweede uit deze rubriek. Die gaan als eerste oer. Ja. Koperinner in zijn rubriek. Dat hele hieten, dat gekke dat er van de morgen in de eerste ronde eigenlijk zijn nadrukkelijk naar voren kan. Wat dat nou met, misschien wat delbaarder is. Of iets meer rust erin brengen kan. Ja. Kampioenskeuring, hier is beste kijkers. Teamen 5-0-3. Uit de vakkerij van Gauke Wiebinga uit Moenijn destijds. Dit ook christelijk vurig is, hè? Ja, dat is nou ik alweer een beetje. Er moet nog wel wat gebeuren als de teamen een terugslagjouwende rol spelen in deze finale. Ja, dit nou toch wel hele sterke en knappe bewegingen niks zien. Maar de regelmaat, dat is de grote vraag wat de jury daar. Kan ze minder rust krijgen? Ja. Ja, en het volume giet je natuurlijk omheen. Ja. De muziek wordt luider en dat is denk ik net niet het voordeel van teamen. Ja. Hast je een beetje hetzelfde gevoel als Mennen er eigenlijk bij? Krijgt net genoeg, ben ik bang. Wij is krijgt net genoeg voor teamen en Mennen. Maar gelukkig hebben wij geen balhoed op. We hebben wel vaker op en in het verliezen, we weten er echt helemaal niks van. Maar zo zit hier natuurlijk tussen al. Ja, zo zit iedereen eruit te zien van, jongens, hoe doen ze het? Wat voor kanshouders hebben we? Want dat is het aardig hier aan. Zelfs zou je er net volle verstaan van, kan je er niet mee denken. Tuurlijk, dat is het. Zo ben je thuis natuurlijk ik op praten. Ja, zeker. En rennen de emoties ik heel op. Nou, Teun. De volgende kanshebber. Ik ben heel benieuwd dat Challingham krijgt zo perfect als van een mooie leden kan. Want dan dochter wel maar. Ja, Teun weer imponerend. Ja. En vleend hier eigenlijk ik al. Ja. Ze zijn gewoon deftig hinder. Vooral ik in zijn front. Beste kijkers,
En ik heb even echt voor zitten. Dus maakt het ontnota dan net een fout, hè? Dat is wel heel opvallend. Ik in de wending die er mooi terug. Beetje meer rust, man. Beetje meer rust, Challing. Net te gek. We hebben ook een tophengster in de baan. Nou, misschien de tweede ronde nog. Het eerste kwart weer heel best. Toen ging het even mis. Van uw standpunt kunnen we natuurlijk wel 4 bij het beste zien dat ze Noorden kan winnen. Ja. Hier is hij nog 1 keer. Turn. Maar zat er hier dus uit de hoeken bij weer vertrekt op het achterbeen. Volstrekt in balans. Komt mooi omheen. Frontbloed heel riek om naar te zien. Toch ik weer hele knappe, sterke bewegingen. De vierde hengst. Knappe, sterke bewegingen. Maar ik vind in dit geval, kan je dus duidelijk merken dat de muziek en het volume daarbij sommige hengsten toch wel nadelig beïnvloeden. Ja, een beetje te gek maken. Ja, dan zou ouder nog binnenkomen, maar dat denk ik. Ja, nou, Tom Volmer komt er ook niet in elk geval, dus dan zal 4-14. Ja, ouder. Klopt. Maar ja, je kent niks zo aan de kant, Gerrit, of het nog even hoe de muziek gaat. Dat geldt natuurlijk dan voor alle hengsten, hè? Dat geldt echt voor alle hengsten. Maar dat doet er in mijn beleving misschien net altijd goed om. Nee. Maar die ene had hem toch wat meer last van dan horen. Klopt. Ja, en beide, zowel Howard als Arend die keer achterom, die winnen van de mond toch ik heel apart in hun optreden en maken een grote indruk. En dat is mooi dat die jonge hengsten samen spreken en ik zou op de keuring naar voren komen. Deze kampioenskeuring jonge hengsten. Presentatie van Auwert 5-1-4. Dat is een mooi hinder om te zien. Hè. Schitterend. Begint ik goed aanzien presentatie hier. Zus toch ik weer een beetje onregelmatig hier en daar. Ik kan het ritme nog net echt vinden. Het eerste eindje wel. Ja, nou, Howard zet hem op dan hier. in die tweede ronde. Ja. Ja, dat is geen vlekkeloos optreden in elk geval. En ja, nou komt het op de details aan natuurlijk, hè. Hou je leggen, ik ben wel weer heel best. Dat is een heel mooi stukje. Ja. Dus er doet er nog een hele ronde bij. Ja. Sabot zie je de gang erin. Ja, maar dan krijg je er nog doen, hè? Want dan viel je dat er het even docht. En dan denk je, nou, dan moet ze hem nog even zijn. Het voorbeeldwerk wie ik prachtig om te zien in het laatste eindje toch. Ja, super hier. Ja, dan krijgen we nu Arend. 5-1-4. Het werkje voor de firma Volmer uit Lunteren. Ja. Van de Nieuwe Heuvel. De man zit hier onhoffelijk. Was dat beloven? Hield van mij, hè? Nee, maar dat is zwier genoeg. Maar goed, aan de andere kant, ik neem gewoon dat je de hele dag behoorlijk wat adrenaline in je lief hebt. Ja. Het is dan natuurlijk wel een hele bijzondere dag. Je leeft erin. Je bent er maanden mee aan de gang. En dan is het van, ja, dan hij is een Xavier. En wat ken Arend nou? Ja. Toch mooi al die jonge hinders. Een lust, joh. Een lust om daarna te zien. Daar krijg je nooit genoeg van. Wat een hengsten in dit kampioenschap. Presentatie van Arend 5-1-5. En heel Beltsum vol spanning voor de televisie. Ha. En zeker de familie Dijkstra, de fokkers van deze Arend. Let eens even zien, Arend, als ik in Friesland rom en ere vertjen kist. 4 oud. Echt, ik nog een van de jongeren.
Piek op het juiste moment. Nog 1 keer. Wat ruistig. Arendse 5-1-5. Ja, mooi, net de hut. Ja, dit is jammer voor zelf. Ja. Oh. Ja. Netjes. Maar het juist weer eigenlijk ik bij deze presentatie dat totdat de holen iets naar de wand lutsen. Komt dat linker voorbeen net optimaal helemaal eruit. Nou. Nou, dat is hokken we maar beend. Het grutte hinder. Nou zullen we zien dat ik in dit vermidden, in deze kwaliteit, een rol van betjutting spelen kan. Qua formaat in elk geval. Ja, 1 meter 71, een van de allergrootsten. Maar een van die 74 jongen, maar dan komt Beent daar mooi achteraan. Wat een hengst. Wat een vaderpaard, zo Piet Hettinger was zeggen. En zeker zo'n Frans die nog altijd in de vakkerij zit van zijn huid. Die zit denk ik vol spanning te harken en te zien. En Hagen brengt een Wessel voor. Het bepaalt toch een zin mee. Dat kan het missen. Straks maar eens even vregen. Hij mag er al winnen. En hier is Bernd 5-1-7. Hij moet hem haast keren. Het is... Maar het wordt beter om een rol te spelen in dit geweld. Hij moet nou echt de rust op zich, jongens. Dan komt het net goed. Iedere keer. Wat frustrerend is als je dat ook komt. Hij doet ze allebei, beide rondes. Het is de vraag even of dat verstandig is. Dat gevoel krijg je er wat bij. Ja. Presentatie van Bernd 5-1-7. Nou, ik ben bang dat er zijn kansen verschieten. Het laatste eindje weer wel knap, maar het is nooit bijzonder worden. Mag ik het zo zeggen? Ja, dat is gelijk. Daar kan ik niks in inbrengen. Ja, dan krijgen we ook Gossen, de 2 jongelingen, hè? Dan komen nou Gossen en Herre. Ik denk Herre eerst, ja, 5 jaar. Eerst Herre en dan Gossen. Ja. Nou, als heel eerste en tweede plaats. Ja, heel nieuwsgierig. We winnen zowel Herre als Gossen van de Mommen, of ja, van de media, wat wie het eigenlijk. Van Gossen indrukwekkend. Toen winnen ze beide heel apart en ik heel consequent. Ze zijn mooi constant. Ja. En dat voor zulke jonge hinders. Nou, maar die loerde muziek is het even afwachten hoe het ook gaat. Precies, ben ik heel nieuwsgierig naar. Ja. Dat is wel een factor om rekening mee te houden. Ze staan er gewoon. Ja, en nou deze beiden nog. En dan zullen we zien dat er nog dan een week maar in de maat of dat we Fortendaal de kampioen en de reservekampioen krijgen. En naar de keuring hier voor de algemeen kampioen. Nou, heel Hilpen hoe het denk ik. Bij de stal van Hilpen. En we zullen zien dat Challingham bij Kreksa schitterend monster hier kennen als van de Moon. 2-4. Wel een liedser hinderlijk, hè? Ja, maar wel heel mooi in verhouding, hè? Alles past hem. Je 64 heet. Heel wat oors dat je Sander van Sander van Beert. Daar komt hij. Toch weer heel elastisch. Respect voor de voorbrengers. De tweede ronde nog iets meer dat ritme pakken kan. Want... Nog een keer het optreden van Henne. 5, 2, 4. Vreeg me jou op dit een tijdje weer de muziek saaf verschrikkelijk. Ja, ik zou zeggen, van deze muziek die ik op een racelijn denk ik. Dit kwam natuurlijk wel even een hulbord binnen op dat laatste eindje.
Het tsunami, we weten wat voor effect het hak heeft. Een beetje uitbreuk om ja. Ja, het stiert vaak wel lood, hè? Ook in de zaal natuurlijk, als het publiek erbij is. Ja. Toch liet Harry wel echt wel mooie dingen zien. Dan krijgen we nog Gosse. Ja, de topper toch. Ik vond het echt indrukwekkend, Joert. Ja. Ik ben benieuwd dat hij dat nou in deze finale ronde ik wel zien lelijk Ja. kan. Zijn jong hinderke nog, maar nog fjouwer worden. Ja. En ik toch heel mooi van bouw. Prachtig mooie hals, een gebogen hals. Beide, zowel Her en Gosse, dus net zo verschrikkelijk gegrut. Beide van naden. Wel heel typisch dat ze zo mooi bouwt ben ik. Nou, die Gosse. beweging. Van de Heid. Ja, ik net vlekkeloos de eerste ronde. Maar dat maakt bij een jong hinderik, hè? Ik ben wel benieuwd dat de tweede ronde nog ietsjes oppakken. Kun je sjog het wel? Ja, het zit er wel in. En nog eenmaal komt hij voorbij. Gosse 5-2-6. Ja. De keer uit dat ritme. Ja. Ja, maar het is net constant, Gerrit. Het is zo spietig. Ja. Als het dan even weer omhelft wat ze Lucien liet, hè? Echt een mindere ronde dan, ja, dan van de voorronde. Ja, daar kun je net omheen. Echt een minder ronde. Dat geldt dus eigenlijk voor de meesten. We kunnen er wel overheen praten, maar het is gewoon een feit. Ja. Ja, wat docht de jury in mij? Dan ben ik wel heel benijd. Ja. Had er nog een paar uur in de matten, als dat ze voeten dadelijk eruit binnen. Ik vind het net makkelijk. Wat vind je? Nee, ik vind het heel moeilijk. Want ja, wat dost hij mij? Natuurlijk neemt, denk ik, wel de verrichting van Jedder ik mij en de plaatsing. Ja. Maar ja, aan de andere kant kan ik zeggen, ja, ho even, dat weer doen. Dit is een nieuwe ronde, dan mag het op Nijsjen liggen. Ja. Ja, en dan ben er een peer die net door de koer vallen, maar die toch onmerkelijk minder binnen dan van de morgen. Ja. Ja, Teun bijvoorbeeld, ik sta niet in. Ja. Even dat laatste eindje, misschien kunnen we dat nog even weer waarom zien. Hier hebben we Teun nog een keer. Als je hier er weer fenomenaal hoe het er erin klimt en zo'n soort schoudervrijheid ik met name het. En dan dat achterbeen, dat bloed eigenlijk continu mooi onstruikend. Ja, dit stik je dan toch wel weer, want dat zijn we ook al. Dat laatste eindje, dan wierde er weer even. Ja. Dan weet er dan ik nog wel wat zien. En hij is rot joend. Ja, en wat vond je dan, want Ouwert hier ik wel een mooi. Die op een bepaald moment ik echt even wat zien nog. Ja. Maar ja, vond ik best wel een beetje verrassend. Ik hetzelfde, ben net constant genoeg. Nee. Maar goed, dat geldt eigenlijk voor alle keer. Ja. Maar als nou een jonge Teun, wat wie er nou in deze ronde zei van nou dat stiert me dan allebei. Nou, Gosse en Heren het toch, vind ik beide van zulke jonge hengsten een hele onsprekende verrichting zijn. Nu nog 8. Beent en Team, hier die hebben we Gosse nou even een keer. Wat zin. Ja, die had eigenlijk diezelfde beneuvels. Ja, nou weer krijgt nog regelmatig. Misschien dat we nog een paar goede passen zorgen, want ik moet krijgen hij de krijgt als steun eigenlijk zo mooi reaal uit die schouderboy. Maar ja, dit is eigenlijk een militaire ronde kerstproces. Hij komt er net meer in, alleen in dat hele laatste eindje, dan pakt hij het even op. Ja, maar ja, dan dat is is hij wel al voorbij. heel Dan is het helemaal voorbij. Ja. Prachtig front. Mooi behang. Super gedaan. Heel ver gekomen. Gaat hij nog een ronde verder komen? Nee, we nemen afscheid van Menne 496. Ja. Hier ik verwachten. En dan krijgen we dat. Menne gaat eruit. Ja. Nu komt Tiemen, denk ik. En ik verwacht ze eigenlijk hetzelfde van Tiemen. Tiemen 5-0-3. Ene hengst staat er nog mooier voor dan de ander. Glans. Maanden van tevoren naartoe gewerkt. De hengst in optima forma te presenteren. Kijk nou eens die uitdrukking. Het oog. De oortjes. Tiemen 503 blijft binnen. Ja, die bloot toch binnen. Ik zag een deftige
luxe hengst. Het straalt er aan alle kanten. Nou. Teun. 505. Die bloed ik ben. En toen ging ik, nou ik van nog eens. Teun worden langer en langer. Nog een jaar, dan reiken ze tot aan de bodem hier. Hengst met veel expressie. Hengst met veel beweging. Een prachtig model. De jury kan ze niet allemaal meenemen. Maar Teun 505 blijft binnen. Wat hiek ik op de hart. Teun Bloterien. Wat een luxe Wat toch. een mooi optreden van Auwert 514. Ze moeten het net even op het juiste moment laten zien. Misschien hebben sommige hengsten wel de kwaliteit, maar komt het er op dat moment net even niet uit. Hij is modern, heeft maat, prachtig silhouet. Auwert 514 heeft het ver gestopt vandaag. Maar hier gaat de doek vallen voor Auwert. Auwert, trek uit. Ja, maar dat als hij nummer 2 in die groep, Arend. Ja. Had hij de jury goed gekend in de tweede ronde. Gebeurt wel eens vaker, hè, dat de tweede dan toch uiteindelijk verder komt. 5-1-5. Prachtige beelden van de hengst hier opgesteld. De nabijheid van de in- en uitgang. Gezien het feit dat hij deze kampioenskeuring mee heeft mogen maken, beschikt deze hengst over veel kwaliteit. Maar nu gaan we afscheid nemen van Arend 515. Arend giet ik net mee. Dus nou hebben we Tiemen en Teun. En hier hebben we Beent. Beent 517. Bloot Beent. Groot, stoer. Liet hij het op het juiste moment zien vanmiddag. Hier in die kampioenskeuring. Ook deze hengst kwam ver. Maar het moment van afscheid nemen is er nu van de nummer 517. Ik begint. Hier eruit. Ja, zul je net de kampioen bij Helje. Vier ken nog maar Johannes. Ja, vanzelf. Voor Gossen is het niet spannend. Die mogen binnen blijven. Ja, ja. Gossen en Herren, die beide jongelingen, die doen natuurlijk in de voorronde fantastisch die mij nou ook blowen. En al winnen ze wat minder regelmatig in de finale ronde, ze mij nou blowen. Uit deze 4 komt de reservekampioen en de kampioen. Nou, geweldig. Met 12 van sokken debutanten toch bij de laatste fjouwer. Waar uit die jongen hier stond, 2 erbij. Ja. En Teun toch ik van Vleden Dier. Ja. Als voor Tiemen, Herren, Gossen en Teun. Nou ja, en dan weer Teun natuurlijk flink in die categorie ook al kampioen. Hè? Ja. Dat mag we net vergeten. Dus Teun Vleden die kampioen bij de jonge hiesten. ja. Toen we Jurre waren nog. Ja. Ja, en dat wordt later uiteindelijk ook omdraaid. Hè? Ja. Dus dat kan nog altijd. Nou, toen liet Teun het in de finale ronde natuurlijk eigenlijk wat zitten. En Ja. toen werd de Johannes uiteindelijk reservekampioen. Ja. Nou, hebben we toch nog een mooie finale, want ik denk dat ze nog wel een keer erin laten worden. Hè? Zo me niks verbazen. Ja. Maar ja, misschien ik wel net. Werd Rintje naar de hoeken daar, maar had de oorzaak zo de jureringen wijzen. En ik neem aan dat ze er nog even uitmaaien en dat ze nog al een keer weer Deze omkomen. kant weer op. En dan weet u het wel. 4 hengsten nog in de strijd. Ik mag even zeggen dat ze er alle 4 uitgaan. En dat ze 1 voor 1 nog een keer in draf ontmoeten. Nou. Alleen in draf. Niet Ja, opstaan. en dat is natuurlijk toch ook wel een beetje... We hebben vrij onregelmatig iets doen. Ja. Ze gaan er nog al die fjouwer goeien gaan eruit. En mij dat al je nog een keer zien laten. Misschien toch ik in de hoofd van, zo die regelmatig iets nog een keer te zien wijzen. Zo we wat in de voorronde zien, nog een keer te zien wijzen. Dat zoek kennen. Ja. Laten we daarop hopen vooral. Want dat is voor u zeker het mooiste om naar te zien. Ja. Hè? Niet meer opstellen. Meteen knallen. Had je denkt Zo aan is Teun het. en Gossen in de voorronde. We beginnen met Tiemen. Ja. 5-0-3. Tiemen als eerste. Hij komt steeds Kom eens komen. weer van de Wemma Koolmans. Doen we nog even mee. Thuis. Blootloed. En de mensen die hier zijn. Voor Tiemen. Tiemen. Ik denk dat dat... De muziek loopt prachtig, maar dat Tiemen dat ik prachtig vind.
Ja, ik moet wel eerlijk zeggen dat er in dit rondje net verkeerd zijn in elk geval. Dat het voldoende wijze zal om een rol te spelen, dat twijfel ik aan. Lodebij is toch vooral regelmatig net bijzonder. Nee. Maar we zullen het zien. Hier hebben we Teun. Teun, maar dat nou echt zien litten. Daar is hij. Ja, eerst eens even zien. De hiesten die worden stapelgek op lijst, hè, van die muziek en de entourage. Ja. We zullen even zien dat hij toch het ritme oppakken kan, want dat is vooral de keus. Oh. Toch net, hè? Jammer genoeg. De prestatie van Teun 505. Ik vind het toch wel hartstikke zonde. We gaan naar Hedder. Moeilijk in dat ritme. Dus juist dat het kan. Toen winnen nog 12. En toen winnen nog 12. De beide jonkies. Dan de uitslag. De beide echte jonkies. Voor het eerst mei. Wat is het weer mooi. Hedder Wat is en het weer Gossen. spannend. Wat is het weer jammer dat u er niet live bij bent. Maar de beelden, die spreken voor zich. Top gebracht door Omroep Friesland. En hier is Herre 2-4. Wat verdikkie, daar komt her, hoor. Gaan in ieder geval hier dezelfde muziek, Henk. Ja. Dat stiert hij wel om verder. Toch krijg je de indruk dat die hinders een beetje uitvlaaien binnen. Ja. Net één komt tot die topprestatie. Net één die nou nog er bij mij, mijn kop en schouders bovenuit steekt. Of het moet Gossen nog worden. Die kans hebben we nog. Ja, daar komt Gossen als laatste. Er komt wel als een koning binnen in elk geval. Wel een prachtige Friese naam, Gossen. Ja. Maar ik alweer direct. Ja, uit het ritme. Ja. Schande, schande, schande. Voor een heel spectaculair, ja, klopt. Even een stukje. Maar ik wens je de jury hier een hulp en succes bij. Ja, dit is wel heel lastig. Was het een gokje te doen? Ik denk dat toch Teun en Gossen oerbloeien. Ja, ik denk Teun en Gossen, maar dan de volgorde. Nou, dan denk ik toch dat... Ik mag het net zeggen, maar ik zou zeggen Gossen Teun. Oh, nou, dan doe ik het Doe het toch maar zo. Nou ja, ze moeten eerst maar eens... Ze moeten er eerst maar eens even hier komen. Zij is het. Ik hoop dat je met thuis al je zat nog eens kroot maar op. De listjes maar ook vergelijkje. Waarom is het zo? Wij zijn van tevoren al, het is vooral heel moeilijk. Want in de voorrondes hebben we soms meer jongen dan in de finales. Het is echt een hele zwiere taak voor de jury. En dat het helemaal oorsomwerzen zo is ik best. Jan Naamakers vertegenwoordigt de bestuur zo dadelijk bij het uitrekken van de linten de kampioens Sjerpen. Wij gokken gezicht op Gossen en op Teun. Zij is manager keuringszaken binnen het KFPS. En voor haar de eerste keer in die functie. Degene die het uiteindelijk vertellen zal, dat is gezien een zware, die weet het precies. Nog even overleg binnen het jurykorps. En Sabine die gaat zo dadelijk eerst de reservekampioen weer bekendmaken. En dan de kampioen. Nu moeten ze er nog even uitkomen. Nou mij dat spannende muziekje er wel onder. Ja, beste mensen, ik weet niet hoe het met u is, maar wij genieten hier volop van het prachtige Friese goud wat hier aanwezig is. Een hele mooie kampioenskeuringsrubriek met 12 prachtige hengsten. Maar ja, daar moesten we in selecteren. En eerst hielden we 8 over. En deze 4
vinden we tot de top van deze categorie jongere hengsten behoren. En het was best wel weer moeilijk. Hè? De ene hengst presenteerde zich vanmorgen beter dan nu en anders was het weer andersom. Maar het gaat om het moment van nu. We hebben hele fraaie gemodelleerde hengsten hier staan. We gaan reservekampioen maken. Een hengst met een heel fraai model. Een hengst die goed stapt. En een hengst die in draf ook voldoende opwaarts beweegt. Reservekampioen wordt Teun 505. Teun. Ja, en dan wordt het spannend. Want er zijn nog 3 over. En welke hengst wordt hier kampioen van de jongere hengsten? Wat zei ik maar bij Henk? Heeft u zelf al een favoriet? Voor ons was het een grote verrassing. Een hengst met veel jeugdigheid. Een heel atletisch hengstje. Die met een heel sterk achterbeen draaft. Met heel veel kracht. Kampioen van de jongere hengsten is Herre 524. Herre. Herre kampioen, hier met bij de net. Nou, dat is toch formidabel? Formidabel. Zijn jonge hengst. En hij had hem natuurlijk fantastisch geleerd. Grandioos. Maar ik zei al, een taak van de jury. Ik zou net gar in een squash neer willen, maar het is Herre worden. Reservekampioen Teun 505. De kampioen Herre 524. De zoon van Nane 492. Arde Merrie Minke van de Hoepen van Reinder 452. Gefokt en in bezit van de familie De Vries uit Hindelopen. U 10 wemplak, Henk. Door Jan Haast. Bestuur. Maar ik denk dat in Hulpen de feestvreugde compleet is. Lokmeeske familie De Vries, wat mij onbelangrijk. Prachtig moment. Proficiat familie De Vries uit Hindelopen. Fokkers, eigenaar van Herre 524. En een prachtige reservekampioen in Teun 505. Dan ben ik benieuwd. Zoon van Bartelen 472, maal Rindert 406. Gefokt bij B. Veldhuis in Putten. Eigenaar T. de Boer, Sint-Johannesgaan. Schalling de Boer. Ja, dan krijgen we wel een echte kampioens. Algemene kampioenskeuring. Dan weten we welke hengst dat is nog net clear. In het algemeen kampioenschap. Al was jongen net de regelmaat van de oudere hengsten. Die weer toch juistjes beter. Die wie bijzonder. Maar bij die jonge hengsten, daar zie je toch nog een paar aparte momenten. Over. Uiteindelijk deze 2. En dat kan dan soms verwanden wezen. Als reservekampioen en kampioen. Hulde van het jurykorps ook. Ja, en we hadden er wel eens jaren aan. In hoeverre spelen het dan natuurlijk? Ik bedoel, de Jurre en Johannes haal safvolle wol. Ja. Ben dan zulke erkende hengsten. In hoeverre zit dat dan een keer half van de jury? Kampioen Herre 524. Hulde van Sabine. Het zou is net maaien vanzelf. Opke van de het zou Meulen. net maaien. Jan Hennings. Jurykorps feliciteren hier. Mensen, dan gaan we er zo dadelijk nog een mooie ronde aan vastlopen. Harm van der Meulen die heeft de regie, die heeft het mooi overzicht. De kampioen Herre 524 en de reservekampioen Teun 505. Nou, een schitterende verrassing. Ja, absoluut. Nou, Herre nemen we beide net, dus dat is als kampioen. En dan muziek. Maar we zijn ik al van, het kan hier echt alle kanten uit. Veel plezier, dat is hier gebeurd. Ja. En zij zorgen duidelijk in het totaal Herre als de beste. Ja. En ze zijn ik al in de verschillende rondes aan verschillende dingen, jongen. En er speelt het volle meer, maar alleen in die draf het wij vooral op focusje binnen. Nou ja, het bloedt natuurlijk ook Oranje dat Herre, met name van de Moon, een toppresentatie. Fantastisch. Oh, hij gaat er nou al in. Hij gaat er nou al af en toe. Gelukkig gaan ze hem de gauw te pakken. Nou, ik denk dat er iets knapt is van de het ketting of zo, dat er mij het bit bevestigd ziet. Ruitersport niet zo ver weg. Rek hem even kwijt. Dus dat die ronde, daar komt net zo volle van te lanen. Is een kwartje. Oké.
gaan we Tim naar Nou. het algemeen kampioen. Ja, gaan we voort naar de algemene. Ja. Zullen we dit nog even... Ja, je rent het dan. Ja. Hij rolt hier formidabel en nu springt er voort. Ja. En hier En nou rekken is we er, nou is de boel al kapot en Hij dik niet knapt er. wat en voort is er. En het Klinterau. ach, heen. Het materiaal per Het gaat goed. Hij wil dan naar de stal. Oh, Rijn. Dat helpt. Komt wel goed. Ja, Pat, ze biedt altijd. Johannes Ja. 484, Jurre 495. De jouw lijsten. Ja. En Herre 524. Nou, dan ben ik Heren, benijd. Terug. Want ja, in theorie zou dan de jeugdkampioen ik nog algemeen kampioen worden. Ja, zeker. Dat zou wel Dat heel is verrassend zijn. Dat is bepaald net uitsluiten. Geweldige dagen. En daarom zei ik, is het wel Online hengstuk. heel nieuwsgierig. Wat doet de jury ik van de regelmaat van de ouderen wie ten opzichte van de jongeren opvalt. Maar ik ben er ook al eens, dat hebben ze straks bij de presentatie ook al jongen. Dat we vinden dat ze eigenlijk alle keer, stuk voor stuk, minder binnen dan van de Moorvaken. Ja. Nu nog 1 kampioenschap. Dat vond ik overigens bij de finale van de ouderen is wel iets minder. Ja, dat klopt. Ja, wie minder erg. Ja. Maar het wie met name vermeden bij de jeugd. Bij de jeugd. Heel duidelijk zichtbaar. Ja, zeker. Jurre 495. Hij zit er weer bij. Ja. Zeun 505. En Hedde 524. De aanstormende jeugdje in de zeer gearriveerde ouderdom. De gevestigde orde. Ja, ouderdom is eigenlijk helemaal verkeerd. Want het zijn eigenlijk hartstikke jonge hinders. Ja. Johannes en Jurre zijn natuurlijk bepaald net oud. Jurre wie verleden die nog bij de jongeren hiesten nog de reservekampioen. En de algemene kampioen. Ja. Maar het is wel weer opvallend, want zelf hier ik eigenlijk het gevoel dat er nog wel weer eens een kampioen van buiten Friesland komen koeien. En verdikken hier in het alweer 4 trainingsstallen, of 3 trainingsstallen in dit geval, met 4 kampioenskandidaten. Ja. Hagen Okkema, Jelmersjerdon en Zalling de Boer. Toch 3 van de professionele trainingsstallen hier in Friesland. Niet hier nou haast ik toch bij mij de prijzen in huis te gaan. En dat had ik wel eens ook eens geweest. En de 2 binnen van... Van de twee laatste Teun en Heren, die staan beide bij Zalling de Boer op het station. En dan niet de laatste net van Zalling zelf, Nee, maar die staan op het station. die staat er wel. Dus die had weer een merrietrekker van je welste op zijn station. Ja. Die Want had dek hier de aan alle kanten om natuurlijk. Want die had jong of mooi zijn boekje vol, ja? Dat kan ik je nog al vertellen. De stap nog een keer mee. Die reputatie is er nou. Ja, en die komt uit een bewezen volklijn, uit een principe zouden we nu ook lijn kunnen waar ik zeggen. ijs uitkomt. De jury is eruit. Maar willen ze nog 1 keer zien in draf. Tje. Vernuivert me net. Maar eigenlijk wel mooi. Ik denk dat ze... Ja. Het is ik wat te verzinnen misschien. Ja. Want de hengsten hebben steeds meer ruimte in de beweging. En dan loop je in op het tijdschema. Dat betekent dat de hengsten zo dadelijk individueel nog 1 ronde, ik zeg 1 ronde in draf zich kunnen laten zien. Allemaal eruit. Gaat nu om het algemeen Nou Henk, kampioenschap. ik ben benijd. Nog even over Elias, hè, waarom het die daarbij roept. Dat kwam omdat hij nog net goedkeurd is op afstammelingen. Aha. Dat is de reden best dat hij De eerste in die oren groep zit. komt eraan. Ja, ja. Daarom worden die hier in die oren klasse. We gaan zo dadelijk beginnen met Johannes 484. Dan is dat ik oplost. Voor zover het er onduidelijkheid hoe bestaan zou. Hier hebben we Johannes. Dat is Johannes. En Johannes gaat voort op de hoek in. Nou, 4 ronde. Ja. Ach, we weten wat hij kent. En het witte zei ik. Johannes 484. Nou, het een hele knappe ronde. Hele knappe ronde. Ja. Kan je net om... Ja. Kan je net omheen.
Aangeroepen bijna de titelverdediger. De titelverdediger Jurre. De twee kanon. Maar die geweldige staat van Sjenst. Wat dat Sjoch hem Jurre daar eens dit even binnenkomen, hè, zat er dan uit de coulissen komt. Ja, maakt het toch weer een hele knappe ronde hier in dit kampioenschap. Super. Ja, Sjoch eens eventjes. Krijg een diesel, die krijgen wordt er heel niet beter. Dat is toch zijn laatste eind. Want een tinkje, hij komt uit ritme, het gebeurt net. Hij bloot erin. Ja, knap, ja. Heel knap. Heel knap. Ja. Nou, de beide ouderen lieten eigenlijk beide een knappe ronde zien. Ja. Wat kan de jeugd als je nu stellen? Ja, onbevangenheid. Ja. Nog 2 hengsten te gaan. Dan zat ik al zei, wat dochters jury ik. Want deze bewezen kanon, die liet ik wel zien dat ze er nog altijd staan. En dat ze bepaald net voort binnen. Nee, hier hebben we Teun. Daar is hij. Netjes, maar ik vond eerlijk zijn Jurre beter. Ja. Persoonlijk. Ik onderstreep je dat. Wat meer power erin. Wat meer, ja. Maar ja goed, het venijn zit in de staart, Ja. zeggen ze wel eens. Ja. Dus misschien het herhuis te pakken. Hier kettingje eraan. Herde 5, 2, 4. Nou, heren. Dan moet het nou wezen. Wordt dit de grote verrassing? Dat zou wat wezen. Dat zou absoluut wat wezen. Het ritme is in ieder geval tot nood in de finale bij iedereen beter. Ja, dat is wel een hele pad weer, hè? Oh. Maar die laatste oordelzijde. En alle vier. Absoluut, ik weer netjes. Ja, maar nou heb ik toch de indruk, maar dat is net meer dan een indruk, dat her en nou ik een beetje op het eind van zijn Latijn is. Zo kennen. De AKW Dama bokaal voor de kampioen. Ja, ik mag het eigenlijk net zeggen, maar dat ik kiezen moest dan weer Jurre wegkampioen. Ja, maar ja, dat zou wel heel apart wezen. Vanuit de tweede positie in zijn eigen leeftijdscategorie. Ja. En dan toch weer de macht griep. Jee, je maakt het ik door de hele dag bezien. Maar hij liet wel weer een prachtige finale zien. dit weer een prachtige finale. Super optreden in deze finale. Hè? Maar eerlijk zijn, we hebben een finale zien waar alle jouw kandidaten hun toch wel weer doen. Misschien net op een allermooist, maar wel volle beter bijvoorbeeld dan in de ronde daarvoor. Ja, klopt. Ja. Dus wat dat betreft kennen natuurlijk echt alle kanten uit. En laten we dat maar mooi aan de jury litten. Ik zei al, wat mij betreft, wordt hij het nog een keer. Wat zei zo, Henk? Ja, het zou mij net eerst vernuiveren dat ze toch voor de jeugd kiezen. Ja, want dat is die vraag die aan de voorkant leidt. Ja. Is het tijd voor een jongere? Precies. En dan had Herret natuurlijk ook fantastisch die. En ja, wat doe je dan met Johannes en Jurre? Ja. Wie van die beiden, of eventueel Teun, maar het zit daar reservekampioen. Ja. Maar goed, door zei het terecht, wij zijn gelukkig geen jury. En let dat ik maar mooi zou bloeien. Dan ligt het lekker roer aan de jury. En spannend is het. En die spanning zie je ook toezicht vielen. Want dat is toch wat bij die hinstekeuring hebt. En al hebben we dan al dat publiek er net bij. Die spanning leidt nou hier in de zeel. En ik hoop dat je die toezicht vielen. Vaste dank aan alle kijkers En die die zeker van de media viel. op Friesland. Alle trainingsstallen, voorbrengers, juryleden, inspecteurs, vertalers, verslaggevers, team van V2 Facility, gastvrijheid van de medewerkers van Manege Gaasland en alle medewerkers, maar met name het team van Omroep Friesland voor deze alweer 11e editie die we samen doen. Geweldig verlopen. Mensen, het zit er bijna op. 4 tophengsten van het KFPSB. 1 wordt de reservekampioen, 1 wordt er kampioen. Sabine gaat het ons vertellen. Wat zei Sabine? Zij had de sleutel, zij weet het. Sluitend op jouw dankwoord. Ook grote dank hier aan de voorbrengers, de trainingsstallen voor
nou ja, een heel vloeiend verloop van deze dag. Mijn collega's Jan en Popke, het was een genot om met jullie samen te werken. U mag eigenlijk toch Heel een kampioen nemen, vind ik. Ik hoop dat u thuis een hele mooie dag hebt gehad. Wij zeiden, we worden er een beetje emotioneel van. Ik dacht wel bij Krekwietsprutsen heen dat we het gewoon een jury uit. Oké. Hier prachtige hengsten. We letten het aan de jury, hoor. Reservekampioen, oudere en jongere hengsten. We gaan vandaag een hengst bekronen tot dagkampioen. Maar dat doen we niet voordat we eerst de reservekampioen bekendmaken. Ja, waar hebben we naar gekeken? Toch hengsten die een hele constante presentatie laten zien. Met een heel goed achterbeengebruik. Hengsten die rasuitstraling hebben. Reservekampioen van de hengstenkeuring 2022 is geworden Johannes 484. Ja, dat weer de kampioen van de regelmaat. Heel eerlijk wezen, die had de hele tijd zien litten dat er het koer. De kampioen. Ja, nou gaan we verder met de kampioen. De jeugd heeft de toekomst. We hebben gekozen voor een heel behendige hengst. Een hengst met veel rasuitstraling, veel atletisch vermogen, goed stappen en heel goed draven. Voor zo'n jong dier ook steeds in balans blijven draven. Kampioen van de hengstenkeuring 2022 is geworden Herre 524. Ja, Herre 512 jouwer. De jeugd heeft de toekomst. En Johannes, die bij mij dwaan. Fantastisch natuurlijk als reservekampioen. De kampioen van de regelmaat die het nooit teleurstelt. Johannes 484. Nou, is toch fantastisch. Wat een apotheose om het slot hier van deze superkeuring. En vooral van deze fantastische midden. Ja, kerst die drie vinden, Henk. Ja. Wat een ontknopping. Wat was een geweldige dag. Voorzitter Tineke Schokker komt naar voren. Bijgestaan door directeur Marijke Akkerman. Om de scherp op te hangen. Net voor het eerst dat een jeugdige hinder naar voren komt als kampioen. En ik mij twee kampioen uit de andere klasse die het alles al wonnen. Heel apart. Alles al wonnen. Hedde 524, geboren in maart 2018. Als zoon van Nane 492. Uit de stamboekmerrie Minke van Hielpen. Een dochter van Reinder 452. Maar goed, het bloed een atleet. In Hindendoppen. Kampioen Hedde 524. Huldigd door Tineke Schokker, voorzitter KFPS en directeur KFPS Marijke Akkerman. Een prachtige reservekampioen in Johannes 484. Nou, kan naar Bakker nog even in beeld die hier steekt onder het zadelriet. Wat had Johannes, er staat ook in staat van Sjenst. Ja, super. Indrukwekkend. Ja. Gezegd worden. Ja, die tweede keer op Riegeno weer reservekampioen algemeen. In het algemene kampioenschap. Ja, nooit schallen is Johannes toch wel zeker het paradepaard en ik een van de tophingsten van Aangezien station. Dat jouwt niks. Dat blikt je jongen ik weer. Het schallen is nou voort. Ik ben benieuwd dat Johannes nog bloot. Ja, hij heeft denk ik op dit moment nog net een hingst van datzelfde kaliber als Johannes Steen. Dus dat zou ik zeggen, mooi Steen liggen. Jurykorps, zo dadelijk natuurlijk een plechtig moment. Dank ook aan onze Linte, dames die prachtig. fantastisch De dag weer op het hinder. Ja. alle dagen Schitterend. ervoor hebben Prachtig gezorgd dat mooi. alle prijzen Linte, Gouden Chef Joken. aanwezig waren. Doe dat altijd met veel plezier. Die riet er eigenlijk altijd op, hè? Even opstellen. Ja. Graag even een moment van stilte. Want we gaan de kampioen en de reservekampioen huldigen. Ik krijg het Voor de volkslied. mensen die hier aanwezig Tuurlijk. zijn. In de houding, wilt u Gerrit. gaan staan, dat mag u thuis ook doen. We gaan luisteren naar de klanken van het volkslied. Het Wilhelmus.
jaar worden in maart de kampioen Herren 5-2-4. Winnaar van de AKW Dorma Bokaal. Prijzen uitgereikt. Wat een apotheose. Zo Ken het beter. De ereronde. Kijkers ook collegiaal hier onder elkaar de felicitaties. Helemaal top. Ja, fantastisch dezelfde familie de Vries. In de toekomst van het KVS. En van Tjalling de Boer net te vieren. Hij wordt niet dit weekend voor het tweede keer en dan ik nog kampioen op een hiestekeuring. Super. Gerda, die lijkt vermoedelijk in Kreem bij het te zijn. Dat we kunnen. Nou, dit succes. Nou. Herren 5-2-4. Kijkers thuis, nog één keer met z'n allen voor de kampioen en de reservekampioen Johannes 484. Nou, de ereronde van Herren. Ja. En wat dat van tevoren zijn hier. Ja, we wisten het gewoon net. Die prachtig mooie jonge hinders, Gos en Herren, hij doet toch een beetje de show stellen. Ja. En ook eerst uiteindelijk zelfs die Herren er bij het algemeen kampioenschap van terug. Ja, Johannes, ach, wat mij aan hoe Johannes is in 2015 weer als jonge hingst al kampioen, algemeen kampioen. Dan hij er al verschillende keren kampioen weg met de oudere hingst en reservekampioen. En nu weer reservekampioen. Formidabel, ja? Heel knap. Prachtig mooi om te zien. En nou heel elastisch, hè? Ja, nou zien we de hele mooie soepele beweging in de spanning in de roa. Gerben en Klaske in hielpen van het ook wezen. Ja, ik ben benieuwd of Johanna Brinkman, mijn collega, zo gauw mogelijk hier de winnaar bij de microfoon krijgen. Dat is nog net. Jerk nog krijgt, dus wij jaren dat dadelijk zodra het zo 4 is. Ja, Henk, af en even weer omsjoggen op de dij. Wat voor dij hebben we hier? Die allereerst natuurlijk weer voor de tweede keer op geen publiek bij. Dat is jammer, maar dat is een gegeven. Als we dan sjoggen naar de kwaliteit wat er voorbij komt, Johan Hajoert. Nou, in de breedte heel sterk. Tuurlijk ben ik minder goden bij, maar dat is altijd zo. Met name bij de oudere hinders. Even naar Herrensjoggen in de slow motion. Dat is toch natuurlijk heel mooi. Ja, ik wil toch nog even nemen, de groenlezer van deze vakkerij, Jos en Roelie de Vries hielpen, de ouders van Gerben en Klaske. Wil dat we nog even genieten van dat optreden van Herren, want dat zocht je toch op momenten hoe makkelijk en hoe lichtvoetig wat die hingst beweegt. En dat heeft Sabine Zwager in haar commentaar ook heel nadrukkelijk onjoend, met name vanuit de achterhand van zijn jonge hingst op dit niveau al zou presteren. Dat is wel heel bijzonder. En met name verrast toch de kwaliteit, met name in die laatste groep. Gossen, Herren, weer echt subliem. Ja, dat is fantastisch toch nog, hè? Johannes nog even, ja. Formidabel. Ja. Het je toch, Joert, ik weer een hele stabiele indruk maken. Ja, als we dan de kampioen van de regelmaat Joert hier, dan wie dat Johannes. Die had eigenlijk net 1 keer het zittenlid. Nee. Dus wat dat betreft is dat wel een hele constante en heel mooi om te zien. En wat dat betreft begrijpelijk en verzinnen voor iedereen. Maar goed, aan de andere kant hier de 2 woorden delzet hing, dan hier het ik verzinnen voor. Want het ontrinten kon uiteindelijk natuurlijk net zo verstrikt volgen. Het is zo'n hege kwaliteit wat Jeroen rint op zijn dij. En dat nogmaals zijn, dat maakt het voor de jury heel erg moeilijk. Om daar altijd maar weer die winnaar uit te pikken. Dat is een keus en ik wil net graag in hun gewoon staan. Maar we hebben natuurlijk wel zien dat er wat onregelmatig in ziet. Ja. Dat hebben we wel zien. Er zijn ook hinders die het vaak een tweede keer net goed zien of net een 2 rondes of net een hele ronde volhouden. Dat heb ik al even eerder onjoen van de media. Het heeft toch de indruk dat met name het volume van de muziek op sommige momenten, lang niet altijd, ja, maar wel op sommige momenten in die beslissende fase, toch wel wat een storende factor weer. Ja, en ondertussen bij collega Johanna Brinkman, Tjalling de Boer bij de microfoon. Ga ik beginnen?
Stelling de Boer, ja. Lokwijske, wat een ontlading net. Ja, geweldig. Ja, hoe is dat voor die? Ja, super. Dat heb ik nog nooit eerder meemaken dat we de kampioen hingen. Verleden jaar hier de kampioen bij de jongere hengsten. En nou, dat hebben we een lang verhaal toen aan. Maar toen werd ik toch algemeen reservekampioen. Ik denk mooi, dan teun maar reserve en herrenkampioen. Dan kijk ik net door de reservekampioen ouder aanwerkt. En ik ga altijd naar Sint-Jutta. En ja, geweldig. De jeugd had de toekomst. Jeugd uit de toekomst. Dat is wij altijd, nou. Ja, klopt. Weet een grote verrassing, Fadi? Ja, wel een verrassing. Maar we hebben van een week een paar keer met Gerben de Vries, de eigenaar, met bellen en praten. En ik zei wel eens, het is een echte nane. Hij zei, hij trekt terug, hij giet terug, hij heeft alle machten vol inzet en heel veel inzet. En ik zei, hij giet een keer, als ik dit kind wist, hij giet een keer de meeste verrieveling. Maar dat het nou al zo is, dat we alleen maar een hoop. Maar we hadden wel rekening mee houden, want ik hem dan heb van de voordingen. Zij zetten bij elkaar, want het kan wel eens gebeuren. Ja, bijzonder hè, Drekkertie. Ja, nee, hartstikke mooi. Ja, zeker. Ja, en... nog nooit jij beleefd. Dus, en nou met deze hengst. En ja, wij kunnen hem dekken. En dit is super, een dikke opsteker. Ja, prachtig. Ja, want hij wie van hem gewoon iets consistenter steeds maar dan van de midje. Hier is toch een beetje het idee van... Ja, ik vind dat dit hinder een geweldig achterbenen inzet. En dat trekt hem gewoon erheen. Hij rent keer op keer, maar een geweldige achterbentechniek. Hele mooie fraaie houding, heel veel jeugd. En hij gaat keer op keer. En dat in het kampioenschap moest dat hij. En dat is een orenhengst, maar was een keer even wisselender. En dan wil je het net. Maar het is altijd nog het moment van de dag. Maar dit is gewoon hinder. Ik kan hem elke dag uit de stal pakken. Hij doet het elke dag voor die. En dat is wel wat werk. En dat maakt het hem extra speciaal? Nou, zeker. Nou ja, natuurlijk is hij speciaal. Het is een nijkommer. En dan is dat wel geweldig. Dat is direct zo hoogkomst. Ja, hij is nog zo jong, hè? Hij is hartstikke jong. Het is, nee, klopt. Ja. En hoe ziet de toekomst van Herren eruit? Nou, ik kom nou eerst van het Semmer van het Ver hier in de dekkerij natuurlijk. En we gaan morgen lichtjes mooi terugrijden. Kennen bakker, rieten trekken in een week op. We loseren hem een keer. Hij komt er elke dag even uit. Dat er goed in conditie bloedt. En dan eerst het dekseizoen van. En dan zien we wel verder. Een bijzondere dag, een bijzonder moment. Beskrekt hard worden. Ja, en dan echt nog kampioen Herren. Ja, zeker. Heel bijzonder. Al een hele mooie, hele spannende weekend. Het brengt meer spanning met zich mee. Omdat en de vrouw is zwanger. En dan wordt ik nog herrenkampioen. Nou, we hebben natuurlijk Omer en Teun ik mij hebben zich geweldig zien laten. Teun ik nog reservekampioen bij de jeugd. Dus u dijkt net meer kapot. Het kan net mooier. Ken het mooier, nee. Ik zou zeggen, geniet ze ervan. Ja, dobbel. Alles. Ja, dankjewel. Ja, wat wil je nog meer? Heid worden en dan de kampioen. Ik bedoel, dan kan je natuurlijk net meer stikken. Dat ik hem weer gang jong smoor dronken. Maar dat is er helemaal aan hem. Dat moet hij uitvinden. Ja. Je zo de bekendmaking nog even en de vreugde. Het Hiens kreeg er zelf van. Extase. Ja, extase even bij Gerben. Richard Hofstra en Ludo van der Weijden. Prachtig. Alle emotie, maar dat jij ik bij Hienstensport en bij Keuringssport. Hè? En toch ik bij felicitaties van concurrenten en collega's. Altijd weer mooi om te zien. Ja, nou als je een hoebliet dat het ermee is. Ja, en daarmee komen wij toch aan het eind van een lange dag. En daar mij een hele protte weer verrassende hinders. Ja. Ik wil momenten dat je toch van, goh, die hebben we erbij verwachten. En dat gebeurde net. Dat is ik weer gebeurd. Maar uiteindelijk landen we dan toch weer met 4 fantastische hinders. Waarbij de kampioen Herren wordt en de reservekampioen, zoals ik al zei, de kampioen van de regelmaat Johannes die er weer bij weer. Hebben we een mooie dag, Johan Henk? Schitterend. Maar ik wil taken hier toch graag bij naar het BTC in Ljouwert. En laten we daarmee afsluiten, want laten we eerlijk wezen, dat zullen we natuurlijk al heel graag willen. Want wij meidje het heel graag, maar de hele ploeg eromheen, maar iedereen van het Fries Stamboek. Maar we hopen met z'n allen dat we takken hier weer in het WTC stenen voor het 10.000 mensen op de tribune. Want dat willen we uiteindelijk heel graag. Wanneer we aan het kampioenschap van dit jaar, dat weer fantastisch. Maar takken we hier graag weer met z'n allen. En in de hoop dat dat weer bad, laat ik jou achter en hoop ik dat je takken hier weer onder tas stelt om te treffen. Tegen tank voor Tjen en ontak om hier.
Dit programma waard mij mogelijk maken door Wierda en Partners Vermogensbeheer, Pavo Paardenvoer en Stal de Noeste Hoeve. We zijn hier in Hilpen